Er is niemand die dat weet, hoe waar je morgen staat. Maar één ding is wel zeker, ja, we zorgen voor elkaar. Voor altijd klinkt wat gek, maar het is wel waar ik denk. Nee jij is wij. Oh hey broer, ja soms zijn we froes en soms zijn we love. We houden van elkaar. Samen tot morgen, hey, ja, samen tot morgen. We redden het samen tot morgen. Want alles wat slecht voor ons is, het maakt niets uit, want wij gaan recht door de mist. Ik wil wel alles juist doen, dat is waanzin. Maar ik weet dat je in de waanzinnige baan zit. Want alles wat slecht voor ons is, het maakt niets uit, want wij gaan recht door de mist. Ik wil wel alles juist doen, dat is waanzin. Maar ik weet dat je in de waanzinnige baan zit. Het leven is zo onvoorstelbaar. Hij gaat recht door de mist. Het pad wat hij bewandelt is zo zwaar. Hij zegt dat dit een gekke wereld is. Alles is zo raar. Iedereen die zich zo gek gedraagt. Hij wil het lichtpunt gaan bereiken. Het zware in zijn leven wil hij ontwijken. Geef niet op, ik ben er voor je. Eenheid, samen sterker worden. Nooit vergeten waar we stonden. Samen streven om oud te worden. Er is niemand die dat weet, hoe waar je morgen staat. Maar één ding is wel zeker, ja, we zorgen voor elkaar. Voor altijd klinkt wat gek, maar het is wel waar ik denk. Nee jij is wij. Oh hey broer, ja soms zijn we froes en soms zijn we love. We houden van elkaar. Samen tot morgen, hey, ja, samen tot morgen. We redden het samen tot morgen. Want alles wat slecht voor ons is, het maakt niets uit, want wij gaan recht door de mist. Ik wil wel alles juist doen, dat is waanzin. Maar ik weet dat je in de waanzinnige baan zit. Want alles wat slecht voor ons is, het maakt niets uit, want wij gaan recht door de mist. Ik wil wel alles juist doen, dat is waanzin. Maar ik weet dat je in de waanzinnige baan zit. Oh hey broer, ja soms zijn we froes en soms zijn we love. We houden van elkaar. Samen tot morgen, samen tot morgen. We redden het samen tot morgen. Het bevloed zal net verdwijnen, weet dat er al niet bij jezelf. Dus let alles lekker rieden, het worsum green en skin. De natuur stuurt on uw zijde, en dit is nog maar het begin. Jouw droom, hoe zit het hier? Jouw droom, let zien dat het kan. Jouw droom, let dus er mij nog frustreerd. Jouw droom, hoor u spelen. Let vleemachines spelen, doe het jou en had je nee. Let mensen in de beste beginnen, autoboot of trein. Jemen zullen groeien, de natuur dat is te speel. Bloemen zullen bloeien, er zet geen beweging stil. Jouw droom, jouw leven droom, jouw droom. Let zien dat het kan, jouw droom. Want het kan al nog, jouw droom. jouw leven droom. Hoor eens bij, Er is maar één droom.
licht van de zin en het chin. Ik ken het licht van de zin en het chin. Ik ken nog zo'n soort de zizentje daar. Ik ken nog zo'n soort de zizentje daar. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Ik smiet een boek voor je voet op de vlier. Ik loop de wieses waarom op een klok. Op een zwarm sla ik het maar erdoor. Flikker die jongens in de hal maar het jacht. Ik lit de hinde zwielt van mijn skoppen. Ik lit de tonger loert van mijn vlokken. Ik lit de wien zoentjes goele hoe dice. En plof nog dagen voorbij had een nacht. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Sjoe in een stal voor de hemelbeboording. Herken een ijs voor de waterverstoring. De klimginning al op tiende dit hier. Ze bloedt bedij en ze strikt rood in hier. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Ik schudde groen. Jouw mij de romte. Jouw mij de romte. Jouw mij de romte. Jouw mij de romte. Ik ken het licht van de zin en het chin. Ik ken het licht van de zin en het chin. Ik ken nog zo'n soort de zizentje daar. Ik ken nog zo'n soort de zizentje daar. Ik schudde groen. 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 Ik kom de kamer in, ik hou al koffie zet. Ze zit er op de bank, den hieren los. De zin schiet en op de tafel wordt een plak verjochten. De jes begint, de simmer is weer dien. En boeten in het was, nog kort en wiet van de nacht. En doet als goeiemorgen, maar je leidt je stoom mij om. Dremerig begint de tijd, oost wat is het voor de uit. Ik show dat om, de best in deze wijk. De feestjes binnen nog besluiten en drippen, kroepen vlug naar jong. De dag begint, de nacht die is weer dien. In de holle nog wat licht, de zinnestriel op mijn gezicht. Een nice seizoen, een nije dij, de sjos mij on en lakens naar mij. Dit is de tijd van het dier, du bist mijn willen en tier. Het is de morgens, het is een morgen. Het is wat ik zocht in die egen. En dit is de dag, voor jij en mij. De radio steekt zuntjes om, neemt een slokje van die koffie. Ze niet van jij, voor mij is goed genoeg. Ja, het tikje van een klok. Wiezen draaien roen en roen. Het is het ribben van de tijd. De nacht die is weer dien. En in deze jet, hetzelfde lied. Het bloed is nij. De hele vrouw bewerken. De sjos mij on en lakens naar mij. Dit is de tijd van het dier. Du bist mijn willen en tier. Het is de morgen. Het is heel heilig. Dus ik weet net hoe we maar zijn sjoggen. Maar als het goed is, kunnen we aan zijn derde zin onderin zien. Ja? Oh, de valt statief. Dit is de westkant van het eiland. Ja?
Hier zit een boorlocatie, Noordzee. Daar zit een boorlocatie, dat is wat jammer van uw uitzicht, maar goed. Nou ja, Die levert een heel soort geld op dat van de is, staat. economie, ja. Dit is het Oert, Frieske keer. Ja, Dit is de Holm, dit is het uiterste puntje Ja. van het eiland. Door zijn niks om, is alleen nog maar woestenij. En dan kun je hier, als het helder is, maar het is dus net zo helder. Ja, zo'n prachtige kwelder, er zit een bom vol met vogels. maar yes hoor, Allee. dat is wel... Ja. Alleen nog, dit zijn al die vogels die zitten eigenlijk bij leegwater zitten ze op het water Ja. te eten. En dan als het heegwater wordt, dan moeten ze er waai en dan komen ze hier op een kwelder, maar eigenlijk jou ze een andel, gaan ze sliepen. Dus eigenlijk is een dag-nachtritme, dit gewoon met app en vloed mooi. Ja, Dus het zit hier stik vol met vogels, maar Josse eigenlijk net. Ik ben eigenlijk heel rustig. Nou, Wandzee en daarachter de verste wal. zo. Dat is waar we zijn. Ik hou daarvan. Ja? Ja, het meest kan even vertellen, mijn richtingsgevoel is altijd heel min. Maar- We ben we en en wat hadden mensen hier mooi maken. En, Ja. ik geloof het jongste eiland, of tenminste mijn relatief jonge skiertnis. Dat weet ik eigenlijk niet. Ja. Dat maak ik opzichtje. Ja, ik had dus wel even En dat wist er dus beter dan ik. opgoogeld. Opgegoogeld. Opgoogeld, ja. Ja. Oké. Ja. En Walter die vertelt dat ik ongeveer zou en dan Ja. zei ze ik van ja, maar ik ga lang uitzocht dat Nee, het oors hij is. weet het meeste. Hij weet het meeste. Ja? Ja, ja, ja. Ja, hè? En dat vind ik het leukste. Ja. Ja, als je letter 80 binnen, dan hou je het net altijd meer van je uiterlijk te gaan, maar gewoon je verhaal. En... Ja. Maar weet je wel, een keer zei ergens in Frankrijk, wat is hier gebeurd? Ja. Nou, het is leuk dat je het vraagt. Ja. Op dit fort? Nou, en dan komt... Maar dan doe je hem dat heel naturel of was het als een toneelstukje? Nee, je know weet, ik moest in deze wel Ja. omdat ik dat vreeg. Ja. Maar dat hoor je dan net, nou zou je net meer uit te lezen. Nee. Nee, maar ik is er een toneelstukje van mooi. Dat je zat er wat leven in. Ja. Van, hebben we hier nog een mooi verhaal? Oh ja, Huh? nee, wij doen wel altijd tussen de Hans van Manen act. Ja, Hans van Manenkist. de doorster? Ja, en Ja. die is vroeger op televisie altijd NPS Dans. Ja, Waarbij het meesten altijd heel ingewikkeld zich van A naar B verplaatst. ja. Dus ik heb wel eens dan bij wijze van spreken ook die als ophing. Dat Ja. ik dat dan helemaal op zijn Hans van Manen... Maar dat weer prachtige televisie. Ja, Jongens, lads. sloot televisie. En dat weer soms van die filmpjes van 4 of 10 minuten, die Ja. worden helemaal net zo lang. Maar dat weer echt geweldige in Ja. orde fabrieksgebouwen en op hele mooie Ja, locaties. ik helemaal, nou ja, Ja. daar kunnen we dan wel genieten als we even een NPS-dansje doen. Een Ja. NPS-dansje. Ja, Ja, ja. en dat is Ja. hier een soort van gezamenlijk Ja. stiekemheidje. Ja, het zit ook gewoon geen de jong stiekem waar je een peer Hans van Manen. Dat is die niet is maar zo'n tost die makkest en Ja. dan helemaal. Ja. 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 En als je dan lang en oog bij elkaar bent, dan Hij het is zulke dingen niet of niet? nou, net NPS-dansjes. Maar wel dat soort dingen. En het leuke is dat op een gegeven moment, als je het maar lang en oog of vaak of lang en oog bij elkaar bent, dat dan hoef je het net niet eens meer te benemen. Nee. Weet je wel? Dus Nee. bij zo'n NPS-dansje kan ik me voorstellen dat ze dat dorst. Ja, En dat hij die gewoon onshot of Ja. zo, maar dat eigenlijk niks meer van, Nee. dat het gewoon onderdeel, Ja. integraal onderdeel wordt. waar heb ik altijd maar de quote, Ronald Goedemond is een leuke cabaretier. Ja, En dan zitten we ergens en dat gaat dan over zeikwieven. Ja, Oh, ja. sommige wieven kingen sommige mannen niet, maar... ja. Nee, vooral vrouwen. Ja, ja. En dat zei Ronald Goedemond, you might be, when she goes na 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 na, en het versje van ja. radio's, you might be dealing with a zeikwijf. En dan zie je het wel eens in de trein. En dan ben je een vrouw zo aan het zeuren op die man, dat Ja. ik denk, hoe haast het uit? Ja. En dan fluister ik alleen nog maar, you might be dealing. En dan had hij, ja. En wat En ben die je? volle stadium hoe ze alleen nog maar na Ja. te zeggen. Na, na, En na. dan weet je het al. Ja, dat zijn mooie Ja. dingen. Zullen we hem Ja. die installeren? Oh, dan laat ik niet thuis lezen, sorry. Dat wist dat ik net geland ben, hè? Dat gaat mij heel maar vaak gebeuren. ik heb de hè? helft ik 14, dus het, Ja, is dat zo? Ja. Dus ik bevrouw die. Is dat zo? Dat weet ik eigenlijk niet. Is dat Heel chaotisch of net? In mijn werk net. Nee. Nee. Maar wel in dit soort dingen, dat is de helft van eerst of Ja. wat ik maar... Ja. Ja, hè? Nou, of hoe heet het? De helft van de spullen. Ja, ik moest wat meenemen. Ja, nou, dat moest. Ja, als je- dat moest. Als je nou, ik mocht wat meenemen. Eigenlijk moeten we meer even ergens ophangen Ja. natuurlijk, vind ik net. Ja. Zullen we dat eens mooi wat gaffen Ik ken hem ik als Hans van Maan en af en toe door het beeld in het douche. Dat is een soort mevrouw Ja. Stemband. Ja, maar we kunnen hem een keer ophangen dat we er vannacht zo nog een aantal keer naar joggen. Ja. Als die verveelt, dan denk ik van nou, kan je nou van wat leuks te lezen. Ja, ik heb wel eens ik wil in de holle vanzelf, maar Ja, kun je dit uit de hollen?
Nou, ja. Ik hier vroeger zo'n soort ding, god hoe heette dat ik alweer? De Desiderata of zo. Wie ik zo'n soort. Ja, die heb ik op Tekst. een kaart. Ja? Ja, heb ik een week flink kocht. Echt weer? Ja, het gaat ik wel een soort op geloof, maar ik Ja. kom me er wel niet vinden. Ja. En ik had hem hier woon mijn bed gehad toen ik student weer. En toen kon ik hem dromen. En ik had hem volgens mij daarna een keer voortgegooid en ik nooit weer jongen. Dus ik kan hem die echt niet meer reproduceren. Maar dat ik weet wel dat ik toevallig. er toen altijd een heel leuk ding. De Desiderata Ja. heet dat toch? En ik heb hem kocht met hele van die sierlijke letters. Ja. En het gaat over, nou ja, dat je heel belangrijk bent. Lekker belangrijk als de sterren Ja. en het loon. Maar nooit belangrijker als iets anders. Ja. Hè, zo? Ja, en dat je alles en iedereen, het klinkt zo flauw, ik probeer te reproduceren, maar alles en iedereen maar vooral respecteren moet Ja. en die waarde laten Yes. maken. Nou ja, ik vond het toen wel een wijze les in elk geval. nou, ik trof hem laatst in de winkel en toen... ja, wat grappig. En waar hing het in nou? Ik heb in een soort opruimwoede, Ja. dat heb ik net zo vaak, maar ik heb hier de kast. Ja. Dan hebben de commode, maar het is gewoon de ladekast. Ja. Heb ik helemaal skinveegd. Ja, Heb ik een paar mooie dingen opzetten. Een Ja. mooi stien en een Ja. kieske. Ja. En die kaart. oké. Ja, Oké. mooi het idee om er elke dag even, oh ja. Ja, en voor de bidden, zeg maar. Ja, wilst ik net geloven ben, maar Nee. je toch even bid. Ja, zoiets. Maar is dat dan, ja, ja, dat is een flauwe vraag misschien, maar is dat dan een soort van bidden of is dat de sfeer omgezet voor mij? Nee, want je bidden door je tot iemand, denk ik. Ja. Tenminste wat ik weet van Mhm. mensen die leeuwen. Mhm. Maar wel, ik denk de waarden die mensen hebben die bij geloof jaren, Ja. ja, nou, ja, dankbaarheid, verjouwing, Ja. jezelf net beter feel of zo. Dat vond ik weet niet, het was zo in die tekst mooi vond het, maar dat vond ik wel. Ik weet het ik net meer. Leeuwse? Nou, ik weet... nee, maar ik toen nog wel. Oh ja. En ik zie toen in een soort van afscheiding, zeg maar. Dat ik wel wist dat ik eigenlijk net leeuwen wil, of tenminste net meer kerkelijk. Ik ben gewoon gereformeerd opgegroeid Ja. en daar wil ik wel van houden, maar ik wil net alles op Jan of zo, zoiets. Nee. Weet je? Dus ik wie op ziek naar, nou, zeg maar naar dingen die net Calvinistisch zijn, maar die het wel zo'n soort religieuze Het leven beschutting is zijn. geen lijden. Het is wel mooi. Ja, nou, ik zie in ieder geval, ja, ik denk Ja. dat ik op zich weer naar religieus-achtige dingen, Ja. die net altijd wat Calvinistisch klonken of zo, zoiets. Het Ja. leuke van het leven, ja. Zes het dus, Nou, hartstikke Ja, leuk. het- En ooit maar scheef. wat jij wilt. Ja. Nee, ik krijg leerd van die, hoe heet die knakker nou, van die kaart? Ik kon die naam net onthouden. Desiderada, Ja. toch? Desiderada. Ja, ik ben net Nou, belangrijker als Noord, dus dom was de mik op in. Nee, maar als we nou eens nu gaan, dat is toch jong wel belangrijker is. Dat vind ik een beetje wennen om dit hele concept, ja. Ja, maar hier, Ja, best. zullen we zien dat de plakken bloot, ja? Zo, zo. This is your life. Do what you love. And do it often. Daar beginnen we mee. Ja. En dit is een mantra wat bij jou in Holle zit? Ja. Ja, hè? Ja. En, Waarom? nou, je hebt twee soorten mensen. Ja. De ene helft die zegt, nou, wat je in de hand hakken, dat neem ik zelf in de hand. Ja. En de andere helft zegt, het leven ook komt niet. Ja. Nou, soms heel wel eens dat je per ongeluk even naar die tweede helft vallen. Ja. Jeetje, dit komt mij. En, Maar dat kan ik positief wezen. Van laat het maar gebeuren en mooie dingen kan die ook komen. ja, maar dan heb ik liever dat je zegt, dit is dien leven en was er een richting hoe je aan kiest en hoe ze het invullen kiest. Mhm. Dat is dien, dien ding. Ja. En daar onderscheid denk ik krijgt. Daarom is het leeuwen net al te vol. Dat slag het me net zo. Want Nee. daarin wordt heel veel zijn van, hè? Wat had je van plan? Of, Ja. Ja. ja, daar leeuw ik toch net zo in. In ieder geval Nee. net je houding. Hm. En wij vertalen thuis altijd in paar dingen per dag met gebeuren. Ja. Nee, ja, of dan is het een slagen dag. Ja. Je moet één keer echt het laken hebben. Ja. Nou, dat slaagt meestal. Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Ja. Dat zijn Ja. heel soort mensen. Ja, maar het maakt het endorfine en Ja. hè? Ja. Het maakt het meestal niet mooier. Ja. Als je net misselijk bent, goeie koffie. Ja. Net van die vieze apparaten, maar goeie koffie. Ja. Intimiteit of seks. Ja. Ja, beide keren is mooi. Ja. En een goed peteer. Ja. Nou,
Als En, dat in de dag zit, En net een goed meal eten? Lekker, heel lekkere. ja, ken ik. Maar hoeft net. Nee. Nee. Ja, je mag wel eten, wat hoor dat. Ja. Nee, maar elke dag laatje, intimiteit en wat wie de tweede die zei? Goeie koffie. Goeie koffie. Oh ja. En het laatste, ja. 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 En dan is de gauw al daar al gauw slagen. Ja. Ja. Nee, ik jou die eerst wat drinken. Wat moet ik drinken? Oh, zit wel vol Nou, al, goeie koffie? Ja, goeie koffie. Ik ga hele goede Ja. koffie. Nou, laatje, dat maakt ik nog wel erg lukken, denk ik. Hoop ik. Ja. En Ja, dat intimiteit wordt dan een programma. Maar nou ja, laten we de definitie van intimiteitsvrije room nemen. Oh, ja. Dan komen we misschien ik ergens. vind de voeten van mijn beppen masseren is ik een Ja, intiem een moment. vorm van intimiteit. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, maar dit is de eerste keer nou dat ik dit ding omzet. Ja? Dus ik hoop dat Is het die mij nou in voor één ons keer schuldig? slag had. Ik ga hem vorige keer ik broek, maar dat is intussen weer een ierling. Hij is namelijk net van mijzelf. Oh, ik denk dat ik wel weet hoe het... Hey, drinkt ze trouwens wel koffie, want dat is zwanger. Klopt. En Ja, gefeliciteerd. dank je. Ik les weer koffie. Dat Ja? Is, ja. Dat gaat even voor het best. Het had even voor het wist, Ja, ja. hè? Ik ben goed, zie ik. Ja? Maar je mag één espresso leuk per dag. Ja. En ik ga hier van de morgen één slokje koffie hand. Die wel altijd lekker... Maar waar zwart is die in? Espresso? Dat is vanwege je zwangerschap? ja, dat, ja, een drok ben we, dat denk ik sowieso. Maar Ja. dat is kind zat wezen. Oh. Ja. Oké. En, maar vind je het best fit? Nou? Nou wel, ja. Ja, Ja? ja Maar het is wel even spannend. En ik ben jongens nog heel, ja, echt wel willig. Ja. Maar ik denk dat dit zo'n hele omjouwing is. Je mag het wel goed komen, hè? En nooit niet jong die erbij. Ja, dan heb ik de man van techniek aan het werken. Dus ik heb zijn hoe let woon plat. Ja. Maar, Nee, maar we willen even over praten. Als Als, ik, op het moment ja. dat zo zei van ik wil me even delen, ja, maar Ja. je echt net sederen, want het is een hele lange ruk. Ja, En als dat nou over een uur keer is of jou is de nacht Nee. op een van de of Ja. Monier Petit, dat maakt Ja. net uit. Ja. Want dan was en ik eet op het oren. Dus Ja? als mensen denken, jongen, wat iets zijn. ja, dan wil ik net zo gauw min. Dus Oké. als de, hoe heet het? Als mensen kunnen treffen, ze me of zo, een beetje boeren of eten. Dat is eigenlijk, ja, Hoe vier je bezinnen? 14 weken. Dat is een dik 3 maand. Ja. Oké. Ja. Dus dan ben je uitrekenen in. Heel december. Oké. Dus op het moment dat dit wat wij nou doen Juist. op televisie is, dan zit dan maar je lietse poppen of een boast of zo. Zoiets, ja. Naar diezelfde shit. Je kunt me net bedenken. Nee. Nee. Nee? Nee, dat is de andere kant van het heel bot per dag leven. Ja. En ik maak heus wel eens keuzes of ik keep je in de hoes omdat ik denk, hoe tritereren is dat handig? Mhm. Maar ik nooit voorpret van iets. Of ik kan me nooit bedenken, nou, hoe trein mannen, dan doe ik dit en dat. Mhm, mhm. Dus er zit nou een bult en Ja. dan we hier een echo en oh ja, er wuifde een baby. Ja. Maar ik kan me net bedenken dat die bij mij is of zo. Nee. Ik dacht, het ben, hè? Ja. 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 Hoe stoor je dat in, denk je? Ja, ik denk het wel. Maar nou mag ik natuurlijk even heel diep graven. Want deze oudste is al 20. Dus dat is 20 jaar geleden dat we voor het eerst jaar dat mijn vrouw zwanger weer. Ja. En ja, ik geloof wel dat ik daar voor een soort van voorstelling bij hier van. Maar moet ik eerlijk zeggen, ik altijd wel het idee dat ik wel hard wilde worden en zo. Oh ja, Dus ja. het is mij net hoe kaam of zo, of dat ik daar heel wat mijn wraaksel van, goh, willen wij later bij mijn vrouw hier dat ik net. Nee. Wij winnen er eigenlijk wel, wij winnen ik heel jong toen we bij kregen. En, maar dus dat wie bij ons net zozeer een vraag van willen we dat willen of willen we dat net. En dus ik zeg mij denk ik altijd wel als hard. Ja. En misschien is dat wel heel achteraf is dat een vreselijke, rare zelfoverschatting misschien of zo. Nee, en dat keren de meeste mensen. Dat hè? zijn wel zeggen, ja. Dus ik ben nog heel diep graven, ja, maar ik hier volgens mij wel een soort van beeld van hoe wij worden zoen als ouders Ja, of zo. ja. Ik moet even een koffiekopje ziekje bereiken, want hier hebben we glazen. Ja, de liefste. Of steen die in, hè? Ja, maar dit is een hele liedje. Of eten we dan het meng per porselein? Dat steen je bekers, maar... Ik ben slecht voorbereid, je. Zie die liedjes, ja. Dat is toch te lied? Ja, er moet nou in, denk ik. Ja, ik denk het ook.
Volgens mij wat is je maar. Dat is de... Ja, maar als bij mensen sasselijk koffie krijgt, dan wist de... Vies, hè? Ja, dat Ja. je dacht thee of zo. Ik had verlies kopjes koffie, Ja. want koffie met een heat wezen. Ja. En zo'n grote lel, dan is hij heel weer zo lauw, dat vind ik helemaal niet lekker. Nee. Maar een grote beker wil dus net zeggen dat ze een soort koffie krijgt. Nee, dat want is je kunt zo. gewoon heel iets stil zien. Ja. Maar ik ben bang, Maar zit er want ik vind namelijk, Ja? ik ben een muts in die dingen, hè. Ik vind dat je koffie net in een glas drinken Nee, moet. nou dan Vind je dat ben, ik? ja, dan ben wij het in je zoren. Ja. Thee met in een glas en koffie met in een kopje. Ja, dat ben Maar ik. wat is dat eigenlijk wat ben wij omstellers? Nee, dat vind ik net, want ik vind koffie in een glas echt net lekker. En dan wordt het gauw koud. En ik vind thee in een kopje net lekker. Ja, ik weet net dat het maar koud maar ik vind ik gewoon die glazige smaak, en dat is geen combinatie. Nee, dat is zo. Thee met in een glas. Ja. Dus we doen het hier maar in. En En, dan zit er een ristretto versie op dat hij die hele sterke, en die kan hij niet lietsen. Dus ik ben ik maar liet. Nou, dus moet ik dat volle koffie in. Ja, maar zo, hij net, wat voor kleur was het trouwens? Oh ja, Dit is DKV, had ik me verteld. ja. En ik geloof dat de oranje de allersterkste is. Maar Neves Martin, die het regelen Ja. had, is dat volgens mij een soort dubbele espresso. Dus wat dubbel, dus dan krijg je wel een dikke lel. Of tenminste net een heel iets beetje. Nee, nou, ik vind deze kleur ook wel mooi. Ja, hè? Ja. Zullen we die eens proberen? En nou, En ons hebben we dan een hele dozen. Ja, daarom. Ja. Hij is toch voorsleept trouwens? Nee. Hoe doe je dat? Ja, nee. Nee, dat doe je net. Dat won Nee. net. Ik moet wel zeggen, ik heb... ik in de zelfs twee dingen tegelijk doen, hè? Ja, maar oh, dat mooi. Nadenken Dan en- ging ik en de hele koffie. tijd uitleggen. Ja, dat is echt verschrikkelijk. Dames en heren. Want zo komen Hoe dat ik lang nooit aan de duurt het? koffie daar. Want dan moet ik naar nooit denken van... Voordat Bart hoe de werkt dit espresso nou, hè? krijgt. We gaan op vakantie, Bart. Ja, wil je even je mond houden? Want het gaat altijd ten koste van die koffie. Ja, Even dat kijken. is wel zo, ja. Volgens mij... Zullen we het eens proberen? Jeetje, mine. Nee, dat kind nee. Nee, maar oh, Jirre! Tje! Dat zou ik. Maar ik al wist dat het Ming-pers... Oh, dat zou je dus al? Ja. Och, ga ik hoe die heen praten? Jij hebt dit bij het decoratie? Of? Nee, zet hem maar in. Zet hem maar in. Oh, hier zou dat zijn. Ah, sorry. Nou, ik... Het is meestal goed, ja, dus het... Klinkt goed. Dan kies mij van alles voor Erik. Ik gewoon... Nou, dat doe ik eens wel gewoon Ja. erop praten. Ja, ik bleef dan al automatisch stil. En wij heen met hoe? Dus zou je dus vrees mij wat? Ja, ik zou je gisteren op vakantie. Nee, daarvoor. Ehm, Toen ik zei van ik ken het wat dingen tegelijk. Ik zou eigenlijk een serieus antwoord op Jan. ik weet het net. Nee, ik weet het wel niet meer. Nee. Nee. Nou, Maar jammer. dat scheelt dat je in het moment leven. Dan Dat was denk het ik ook espresso? Lekker, dank je. Oh, het is wel een heel beetje. Ja, maar dat is lekker. Oké. Of was die grutte hebben, die gewone koffie. Dan neem ik goed dan maar een beetje. Ja, dan doen we dat. Dan vind ik grut lekkerder. Ik sta erom bekend dat ik altijd maar de helft van de koffie Is dat zo? opdrink. Ja. Zo. Yes. Oh, je deed voorsliepen, deed ik om het door. Dat is dat. Nee, dat doe ik niet. Nee. Ik ga... Tje, de giet dan mis, hè? Ik stel je vraag. Wat doe je nou? Hij is van slag. Hij jouw zuurtje bent er. Er mag nog hier niet. Nou, Oh, stop. dat maakt een slechte beurt maar rijken. Dus Ja. dat is zo dat makkelijk twee dingen Nou, tegelijk ik ben gelukkig ontzettend centro dit hele gebied. Dus ik maak het mij geen meter Ja, uit. niet vast aan die, dan gooi ik deze voort. En we gaan nog 9 uur in de tijd. Nou, Daarom, mogelijkheden en herkansingen Ja. zat. Nou, nog eens. Opperste concentratie. Nou zit hij erin. Nee, maar ik sliep dus net voor. Maar ik heb vanmorgen redelijk goed sliepen gekend. Tot Oh, dat was scheelt. 10 uur of zo. Dus, oh, dat was al ook opgepakt. Dus ik ben nog redelijk fit. En als het oude band haast, dan is het nou net meer in het ritme van luiers. En, Nee. Is er nog een tip? Behalve goede koffie. Ja, ik weet het net, ja. Is dit dan tips verlegen? Nee, ik zeg, want ik leef per dag, dus ik zeg het Ja, wel. nee, ik... Maar er binnen al je meesten die jou maar tips. Dankjewel. Dat je nou Volgens je... mij is dat heel vervelend. Dat iedereen nou tien huis van en mag wel dit of dat. Nou, of denken vooral... dan- Of dat mensen al je voorspellingen door van nou de eerste paar maanden krijg je dit en dan krijg je dat. Oh, En- als je heel misselijk bent, dan krijg je een meisje hoor. Dat is... ja. Ja, of ik hier wat een puntbuk, jongens. Nee, maar dan wordt het een jongen. Ja, dat Ja. klopt.
Maar dat had op echt gewoon net jongen wat het werd? Nee, want dat is pas oer 6 weken. Ah, ja. In de 20 weken eigenlijk. Was dat wit dan net? Ja, dat wel. Ja. Maar net omdat ik zo'n nou ja, omtrutter ben met al je sleepkamers en Nee. nee. Ik denk wel, als je bevallen ging Mhm. en zeg maar de baby, Mhm. als je net weet wat het wordt, weet Mhm. je de namen net. Mhm. Dus dan denk je, nou, Jansie of Piet, de geven. Ja. En ik denk als de namen wist, van Ja. nou, Do en ik fixen dat te zeggen. Ja, dan gaat ze eigenlijk al meer bomen Ja, voordat ze pensioen haast. ja. Ja. Ik denk het wel, ja. Ja, dat kan ik me voorstellen. Maar ja, IMT, het heeft geen bevalbad, hypnobirthing, doula's. Wel bad. Ja, wel bad? Oké. Ja, maar we nooit dienen. Of had mijn vrouw nooit dienen. Ik die sowieso niks. maar dat bestuur wel. Ja, hij zou oud ben ik nog net. Nee, maar het wordt Rivelien. Ja. Nee, er weer wel in bad bevallen gebeuren Oké, wel. oké. Ja. Maar ik vind dat onze generatie had het echt troffen. Maar wat er al in voorhanden is en wat voor boeken had er binnen. Ja. En Ja. dat je zelf even steeds mooi had er wel of net een stagiair ontbijt komt. Ja. Dus klopt. ik denk, als het je in deze tijd net slag het, Nooit met het nooit wat. Toch? Nee, daar zit wat in. Ach jongen, en Ja. een moorde, us mem hier 2 overgooien, dan moest het maar doen. Nee, dat was nou een hele collectie zwangerschapskleren natuurlijk Ja. bij het ziekenkerst. Ja. Ja. Ik heb ervoor ik al appelsap op Mars, maar het is, nou, je hebt keuze en ja. Ja. En al je crèmes om de boel weer rug te krijgen en Ja. ja. Maar dan kun je net een voorstelling van maken. Nee, echt net. Nee, hè? Nee. En En dat baal ervan dat dat net kerst of is dat prima, want dat hoort bij Marijke? ja, dat is prima. Ja, hè? Ja. Ja. Ik vind het wel fascinerend, Ja. want mijn vriend die shit dat wel varen, of ik kreeg nou eerste cliënties. Ja. En dan denk ik, ja, wat leeft eruit zie. Ja. Maar dat er een holle bopper komt, die ik bij mijn kool bakte, dat Nee, hè? nee. Nee. En dat is net omdat ik er geen zin aan heb, zo. Nee. Of dat het per ongeluk in is of zo. Maar nee. Maar probeer je het, nee, hoe mag ik dat zeggen? Probeer je het voor te stellen en lukt dat net en ben je dat bewust? Of ben je er helemaal niet eens mee bezig eigenlijk? En omdat we er nou toevallig even nog hebben. Nou, ik heb wel een paar keer gedacht. Toen ik zo misselijk wie Ja. en het is nog jij juster dat ik maar een hele witte holle plat lag en Oh ja? me even heel min viel. Hmm. Dat ik denk, nou, dat Hanne publiek, ja, maar je zit een wezen zien en Ja. dat moet ik eten, dus oorzaak gevolg. Ja. Maar nee, dat kiet er haast Nee, hè? net in. Nee, nee. Maar ja, die had bij mij. Ja. Ik kom hier ook net echt een vaststelling van mij te zien. Nee. Dus dan, het mens lijdt het meest onder het lijden dat men vreest, denk ik altijd. En wat komt er achterom? Maar dat nemen we zal geschieden en dan komt er nog zo'n hele Zoiets, achterom. ja. Ja. Maar dat geldt oorzaam ik, denk ik. Als je net de volle verwachtingen hebben, dan kent ik nooit het zinvallen. Nee, maar ik ben het mooi vallen. Nee, maar dus, nee, ik denk dus als je gewoon dingen beleven. En Ja. dan keek ik net denken, ja jeetje, zei ik net betocht? Of, Nee. nee. Maar Vind wel. is dat een bewuste houding of is dat Ja. omdat het... Ja? Ik denk, nou, of bewust. Ik Nou ja, denk, dat had hij natuurlijk ook ja. nooit mooi zien. Maar, Ja. maar is dat iets was hij zelf steeds voorhast en inprest, want ik was zo wijzen? nee, Of kun je je net voorstellen dat de oorswijze zoest, omdat het eigenlijk nee, altijd zo best? ik zeg de tekst, toen dacht ik, nou, dat denk ik. Die is voor mij skreun. Ja, Ja. ja. En Walter kan echt zeggen, jij was ruzie of... hoe kun je dan weer vrolijk zijn? Nou, ik zeg, het is toch kleren en dan... dat je dingen mooi maakt, zie die ik wel eens net zo leuk binnen. Mhm. Ben je dat ik weghou voor Hm. En dus altijd daar, altijd alle mensen om je heen, al jaar telkens weer op plus 10 beginnen. Ja. Nou, dan heet het leven is het wel lichter, denk ik. Ja. Dus, ja. En dat mat. Het mat licht wijzen. Ja, Ja? ja, dat wel lichter. Want ja, je krijgt nog genoeg shit. Ja. Die mensen die voort. Je wil eens te los. Ja, maar misschien dat ik wel een soort mensen minder licht wijzen willen, juist om hem daar een beetje op voor te bereiden, om daar ook uit te denken. En dat kan je zeg maar een soort van negatieve instelling vinden of een angstige instelling. Maar misschien had het ik wel een soort mee proberen voor te bereiden op Ja, terug daar ook uit te denken. dat is toch dat? Ja, ik denk het wel.
En net omdat ik net licht wezen wil. Ik viel mezelf ook net zwaarmoedig. Ik vind mezelf Nee. net zwaarmoedig. Ik vind die 9 op slag is ik de lichte kant. Ja, ja. nee, maar ik ben echt net zwaarmoedig of dat ik een negatief wereldbeeld heb of levensbeeld heb. Helemaal niet, vind ik. Maar ik wil het... Maar misschien had het ik iets met controle te maken. Ik wil net dat dingen mij te bod komen zonder dat ik er van tevoren nog nooit dacht. En dus En dat hield ik voor slechte dingen. Ja. Dus ik denk wel na over ongelukken zeg maar, die gebeuren kunnen. Daar kan ik wel mee ompanken. En net omdat ik dan heel bang ben dat ze gebeuren zullen. Maar omdat ik wel eigenlijk daar een beetje over nadenken van goh, hoe zou ik dan... hoe zou ik daarmee omgaan? Ja. Of hoe zou ik dat doen? Daar had hij de begrafenis van een dierbare alles visualiseerd. Ja. Ja. Ja, nou, Ja. in één zinnetje dat. Ja, Ja. nee, dat klopt. Ja. Ja, ja, ja. En een soort method acting dat dan dat als even trof vielst en denkst, Ja. dan wapen ik me vast. Nou, dat toch vielen willen. Ja. Ja, ja. En dat is net uit angst, denk ik. Ja, misschien nou heel diep graven kom je ergens... Volgens mij haast altijd bij mensen bij angst uit. Ja. Dus, en dat is ik net iets om je voor te scannen volgens mij. Want angst is, denk ik, deep down een hele dierlijke energie... wat je een heel Ja. soort met dwang kennen. Maar volgens mij is dat bij mij net uit angst. Maar dat is... ik wil het leven snappen. Ja. Uiteindelijk is dat het grote doel. En uiteindelijk is dat in alles wat ik doe. Zit ik wel een beetje in het teken daarvan. Uiteindelijk wil ik proberen dat grote raadsel een beetje te begrijpen. En daar jaren ik de minder leuke dingen Ja. bij. Die vind ik heel fascinerend vaak. En daar word ik dus net depressief van. Nee, Maar ze interesseren me wel. juist. Zoiets. Ja. Is dat antwoord op die vraag? Wat wie de vraag? Nee, maar je kun je wel... maar is het al die al eens een keer ook kwam dat je iets visualiseert hier van nou, dit gaat in mijn deel of dit gebeurt. En wie het dan zo als tocht hiest? Of zo als... Nee, ik denk het net. Want uiteindelijk in die dingen altijd over. Ja, Ja. Maar dat is ik net zo slim. Dat is net zo slim. maar het is een beetje als dat je bij inenten worden van ziekte, toch een lied beetje Ja. daarvan te krijgen, dat je even in je lief viel hoe iets al een beetje vielt in je procenten. Maar had ik net de slechte dingen nodig om de mooie dingen extra vieren te kennen? En als de slechte dingen dan net in je leven gebeuren, in mijn leven gebeuren op dit moment net zo volle minder dingen. Nee. Dit doet toch ook niet wel knap. Is het soms ook goed om je, van mij althans, Ja. om je die minder dingen wel jezelf vieren te laten, om eigenlijk echt die lichtheid en het geluk Ja. goed te vieren. Ja, Jeetje, dit, weet je wel? Ja. Zaten we hier zitten. Dat vind ik fantastisch en dat viel geweldig. Maar als een soort van spiegel haak het ik nodig om ze nou en aan te vielen van ja, god, gebeurt ik wel een heel soort ja. verkeerde dingen. Ja, maar ik denk als je iepen stiest en dat stiest vooral je zaken, wist ook nog rekken terug het verdriet van oren of wat er in de wereld gebeurt. En dan just van dichtbij hoe het ik in. Ja. En dan ben je er ook van bewust dat, nou ja, krijgt even in deze periode dat al hier heel goed gaat. Ja, maar dan vind ik Ja. het dus helemaal net slim als ik een dag of een week treurig ben. Ik hou wel wat soms van die... En dat is eigenlijk mijn vraag aan jou. Ik hou wel eens perioden, en dat kan soms een dag wezen, maar kan ik best een week wezen. Een Dat ik week, ja? gewoon, dat ik minder fleurig ben. Maar dat vind ik dus zelf eigenlijk helemaal niet slim. En de meesten om die heen? Doe je eerst nou de stem van die vriendin of vrouw? Nou, het is net zo slim dat ik dan alleen nog maar mijn kop onder de tekkers lees. Meer in die cel. Ja, dat ik wat meer in mezelf ben. Ja. En dat vind ik dus eigenlijk soms wel plezierig. En, maar dat we eigenlijk, dat we dus even naar data koppelen, van als er alle dagen die lichtheid vielen wordt, Ja. had dan net zo nou dat ik denk van ja, maar ik vind het juist lekker om de donker te ervaren. Nee. Nee? Nee, maar dat is ik. Nou, als voorbeeld, ik viel wel elke week het justere kant. Want ik door elke week altijd, nou, de laatste week een week echt ziek. Ja. Dus toen is me dat net slagen. Maar ik doe elke week een Ja. mantelzorg Ja. bij ons Beppe. Ja. Die vindt het leven heel zwaar. Hoe oud is je Beppe? 81, maar ik ben slecht in Ierton. Mhm. Oud Ja. en oud. Ja. En op. Hoeft ik net meer.
Nee. Had net volle zin meer. Nee, soms wel, soms net. Mhm. En dat is elke week een heel... Ja. Als dat visualiseert, dan is het gelukkig leef ik per dag. Ja. Hek alleen Maar mantelzorg is net alleen een kop koffie drinken, maar dat is ook echt verzwaring, fysiek verzwaring. Nou, wel die voeten masseren, intimiteit, Jan. Mhm. Masseren, inderdaad. De boodskappen doen, maar ik, lange gesprekken. Ja. En wat ik misschien dan wel door is, door de weken alle lichtverzameling die je hebben, Ja. vast ook een momenten. Want er zijn een heel soort theaan en Ja. hij zweef je een centimeter boven de groen. Ja. Ja. En wapen je eigenlijk mooi confetti en joegij. Ja. Zodat je dat de oor die licht niet, ik jank in, anders dan zou het heel zwier wezen. Ja. Want het is echt zwier. Maar helpt het Jen Beppe dat zo daar die lichtheid uitstraalt? Ik denk het wel, want ik ken haar mooi meer liefde en geduld bejegenen. Omdat Mhm. ik vind dat ik het verrekte goed getroffen heb. Mhm. Dus wat is het dan een lietse moeite om 3 uren, meestal voor jou soms kwartier, soms langer, om dat te wezen. Ja. En soms wat small talk, maar ik wil de zwieren dingen. Ja. Ja, dat kist wel vernemen. Hm. En de taal is ik wel los. Omdat ze wel veel... Ja, ze zeurt toch. Dat zei ik. Ja? Ja, Oké. want ze zeurt enorm. Ja. Ja, maar ik ken dat... Misschien viel ze dat aan dat ik dat herken en dat ik dat erin ken en de meeste zorg wat in de winter van haar besteden is. Ja. Ja. Maar waarom doorstoot het? Omdat ik vind dat ik het zo troffen heb op dit stuit. Ja, als Ja, ik niet maar net- dan was een smoordroog leven. Krijg ze alle Beppe-sezers van Ja. je Beppe. Ja. Daar ben je waarschijnlijk net het dichterbij Nee, ik weet van niet. al die Beppe-sezers van je Gisteren Beppe. voor het, ja. We zitten in een prima maatschappij waar je het algemeen nog vrij goed zorg krijgen Ja. kennen. Misschien had ze nog bijen en Omdat alles. ik het ken. Ja? Omdat het in mijn dat mogelijkheden vind- leidt om het te doen. En ik weet ook dat er bijen of beppenzezers binnen die het net in hun mogelijkheden leidt. Omdat ze zelf bijen hebben, Ja. genoeg zwarig of zulke dingen. Ja. Maar als ik van mezelf weet, de laatste weken ga ik het dus net doen, omdat ik echt, ik ben echt weer Ja. om zo'n hoor ik de batterij uit en Ja. kon het iets bellies is, maar. Nee. Dat vind ik heel spietig, maar Ja. daar viel ik me net schuldig over, want ik weet dat het dan op dat stuit net in mijn vermogen Vermogen leidt Nee. om dat te doen. Maar tak een week gaan we weer. Ja? Ja, ik dan genoeg confetti en mooi de langste dag mooi maken halen Ja. om dat wat te doen. Ja. Hm. Maar ik vind dat wat je in je mogelijkheid hebt Mhm. om voor een oor het leven iets noffelijker te maken, Mhm. of eens begrip te halen of iemand te verjaan voor hele kwetsende dingen die ze zeggen kennen. Dat is ik wel zo. Ja, dan mag je dat wat doen, vind ik. Helpt het ik zelf? Hast er zelf iets om? Nou, misschien is het in die zin dat ik confronteerd word met het zwieren. Ja. Weer terug had ik denk zo. Als je oud wordt, maar daar dus ik rekening mee houden dat het leven net leuk is. Iedereen wil ouder worden, maar het niet zijn. Maar knapt er zelf van op? Ik bedoel, ik heb Oh wel nee, eens... ik knap er net Nee, maar van in op, zekere nee. zin, ik heb bijvoorbeeld wel eens, als ik naar een ziekenhuis ging, werd dan een uurtje om jou in Light die Ja. het slim had, dat ik er weer uitstap en dat ik echt het gevoel had van, pa, ik ben fit. Oh Ik ja. ben sterk, Oh ik ja. ben gezond, ik hoef je net te blijven, ik Nee. moet er weer uitrennen. Ja, Weet je wel? ja, Dus ja. ik vind het dan wel heel treurig voor die persoon, Ja, maar uiteindelijk, en dat viel ik me eigenlijk dan heel bezwierd, wat eigenlijk... Je draait dan weer naar jezelf en eigenlijk wil je dat net, want het gaat natuurlijk om diegene wat Ja. je ervan komt. Maar het kan je zelf ergens zo'n beetje goed gevoel hebben. Oh, Hé, maar ik heb het zo echt nog niet. Nee, maar en ik het besef, orenkick kan ik je wel lezen. Ja. En dan is het mooi als het naar oren komt. Ja, maar zolang het er net is, best nog. Ja. En ik zou me voorstellen, dat zei ik bij een Beppe waar ik komt, van... Nou, de confrontatie Ja. met haar kant, Ja. dat een soort schrikbeeld is, of in ieder geval een skaatbeeld waar het leven net Ja, zitten wordt. ja. Dat hij dat... de bevrediging van je eigen leven in jou. Nee? Maar dat is omdat het voortgaand is het minste van de hele weken. Want ik kan er nog uren zitten, Ja? zo zij willen. Ja.
Maar na 4 uur ben ik leeg. Ja. Hè, dan begin ik wel eens. Ik ga nou even te boodschapje. Ja. Ik kom zo weer op. Want Ja. dan kan ik het net even hebben. Want Nee. het is de psychische kant het nice, Ja, maar het is net ja. alleen nog fysiek. Het is meer, vind ik, een waskoging van hoe je het leven zou inrichten kunnen. Ja. Dat je vreun of kunde of ja, dat je dankbaar wezen kunnen. En het kan wezen door hoe je hersenen in elkaar stekken. Hè? Dat met je mazzel mee hebben, vind ik. Dat ben gewoon chemische proces die je holen uit je wolf net zaken fatsoenlijk en oké beredeneren kennen. Ja. Maar meer een reminder van ontevredenheid en onzekerheid kun je leven het jip in de modder loeken. Ja. Volgens mij, er liet een sticker los, dus ik weet net had your life nog hingebloot. We gaan het even opnieuw doen. Jammer eigenlijk dat ze het zegt. Ja, Ja. ik ben altijd dan onhandig, dus smiet ik avond koffie om mijn trui, wat ik ervan schreef, denk ik. Zo, hij blijft Of ik kies aan een hele woeste opmerking dat het van schrik losleert, maar dat doe ik net. Nee. Maar dat vind ik wel grappig als de site van, ik heb dit net of zo. Ja, nou ja, maar misschien lijkt het wel dicht bij elkaar. Het is een soort van, dat wat je net wezen willen, daar wil je mee confronteerd. Ja. En dat bevestigt ik dat dat zelf op dat moment nog net best. Nee. Die beziet al niet beppen, bevestigt hij dat Stone nog net die vrouw is die Nee. het zo zwier had en afhankelijk of het moeilijk had. Want dat En- is net niks. Hè. Ik vind, dan onderbrek ik die, maar Net om- gewoon ouder worden, dat wordt echt onderschat. Ja. Hoe zwier het dat is. Ja. En sowieso, als je een weduwe wordt of weduwnaar op je 40ste, je dat verrekte slim. En dat kan je altijd heel bedreigd zitten, jonge meesten in. Maar 60 jaar mooi in je leven. En in je adem neemt worden en daar je partner verlengen. Ja. En je gaat net meer de veerkracht Nee. en net meer de Ja. aanleiding. Nou, dat. En iedereen, nou mooi, 80 worden. Ja, maar het is de enorme tragiek van oude mensen. Dat je Ja, aan het eind van de rit, als je je kracht verliezen Juist. en je veerkracht verliezen, dat je dan alle ellende nog van de keer Ja. krijgen. Dan gaat je partner neer of Ja. dan word je ziek en en je hebt geen zin meer oneten en je Ja. botten nog zeer. En de gewoonste dingen, maar je ben je afhankelijk. Ja. Ik denk altijd, die zit op een bankje en die maakt machine de doorjaren. En machine waar het er doorheen komt. Ja. En je belly hoe dat is omdat je insem veel Ja. en elke keer is ontwerk. het wordt belangrijk dat mensen bij dijk komen, want ook is naar binnen hun ta. En Ik dat vind, levert ja. natuurlijk altijd de teleurstelling op van nou ze komen er min of Ja, te kwaad. En het is ja. nooit lang genoeg, Ja. want we Ja. kunnen dat gat net vullen. nee. Ja. En leven die ouders nog of Ja, net? mijn ouders wel. Ik ga geen paken beppen meer, Nee. maar mijn ouders leven nog wel. En die ben beide gelukkig nog gezond. Heel gezond zelfs. Ik ben 28. En, maar toevallig, ik ben vorige week maar eens een weekend even voor het West. Ja. En dan ga je natuurlijk ook wel over dat soort dingen. En dan is dat wel... nou ja, je merkt dat ze zijn nog beide nog heel fit en heel gelukkig met elkaar, gelukkig. Maar ze bereiden hun er wel een beetje voor mentaal. Van Ja. ja, dat gaat aan ze wel een keer komen. En dan is het... Ik denk dat ik wel eens nou ja, we niet zo heen, weet je wel. Maar bij mij is het nog een soort van abstractie. Van Ja. nou ja, ik probeer me een voorstelling te maken van hoe ik ben, dat er dit of dat gebeurt op die leeftijd. Maar bij ons hart en mem zit dat echt Zit voor de voor de door. door, ja. En die vielen dat natuurlijk wel, zat alle oudere mensen dat vielen. Ja. Dat je wat kracht verliezen, dat je hersencapaciteit verliezen. Ja. Weet je, dat je geheugen wordt wat minder, je snelheid wordt minder, je Je gehoor, verwerkingsvermogen je wordt krijgt minder. de finesses van een peteren, net als de grapjes net altijd mooi. Nee, Of, nee, en je weet ervan, er komt nog onheil. Ja. En dat vind ik heel begrijpelijk. Ja. Ja. En dat ken je, als BN ken je dat ken je niet keren. Daar ken je Nee. niks van. En zij kennen er niks van en ik ken er niks van. En dat vind ja. ik wel... maar dat vind ik dus, dat bedoel ik niet een beetje bij die lichtheid. Dat vind ik dus wel weer heel fascinerende dingen om hoe na te denken en om hoe te praten. En ja.
dan hoeft het voor mij net altijd licht te werden in die zin. Om dit soort dingen uit te denken, dat ben dus wel de geheimen van het leven. Dit je lang net al je ontrafelen. Nee, want hoe kun je in vredesnaam achter het, hoe het leven in elkaar steekt? Nee, daar kom je nooit achter. Nee, wat binnen de laatste week dat is een puzzel zonder oplossing. Ja. Maar ik vind het wel een hele spannende puzzel. Maar wat is die puzzel. laatste inzicht of een aha-moment van, oh. Nog even denken, ja? Nou, bijvoorbeeld, een van mijn laatste inzicht, die had hier heel wat mooi te maken met deze weken. Over verantwoordelijkheid die je jegens elkaar hebt. In de voorbereiding heb ik het met Ariane over en ik met andere vrienden heb ik het erover. Dat ik het moeilijk vind om in dit soort constructies wat we nu in zitten, om het los te laten. Dat vind ik lastig. Want dat is net zozeer omdat ik bang ben dat ik het loslaat en het maar gebeuren laat, dat ik dan te kwetsbaar word. Daar ben ik, denk ik, net heel erg bang voor. Maar ik voel altijd een soort van verantwoordelijkheidsgevoel of een soort van zorgplicht. Van ja, maar Rijke zit hier en die jouwt al zo volle en die stelt haar al zo op en die brengt al zo volle. Ja. Daar moet ik wel een beetje oppassen of zo. En als ik nou aan zou stellen dat we het even net meer weten, nou, together, dat kan best gebeuren vanavond. En ik zou gewoon zo zitten meer van, nou, ik zie wel wat er gebeurt. Dat zei ze dus gewoon van, nou, Bart, dan was dat gewoon wel en die ziet wel wat er gebeurt. En dat vind ik dus heel moeilijk, omdat ik dan het gevoel had dat ik mijn verantwoordelijkheid niet neem of zo. Of mijn zorgplicht is me net vervuld. En toen zijn dus oren tegen mij van, ja, maar daarmee dus eigenlijk die partner, was daar nou best, te kwaad. Want eigenlijk neemt ze haar verantwoordelijkheid over en eigenlijk neemt haar in die zin net helemaal serieus. Nee, dat verlangt van mij dat ik totaal mezelf ben en dat is dat net. Ja, ik probeer dat wel te wijzen, maar ik wil net. Ik wil op momenten dat het moeilijk wordt, wil ik degene wijzen die de verantwoordelijkheid had om het op te vangen, zeg maar. Ja. En oren die zeggen van nee, dat daarmee dus eigenlijk de oren. En dat weer voor mij zo'n inzicht dat ik dacht van ja, het is net alleen dus mijn eigen kwetsbaarheid of zo'n soort ding. Maar dat had ik te mooi inderdaad mooi dat ik eigenlijk een oordeel mooi te kwad doch. Ja, ik wil laatst bij een vriendin van mij, die is predikante en die hier haar intrededienst ergens. En ik ga nooit naar het kerken, maar ik vind het fascinerend en er komt altijd ergens een inzicht wel bij. En die hier haar dienst in de ontmoetingskerk en die begon haar preek. Ze zei, nou, maar ze ging gewoon haar eigen kleren doen en ik vind dat een preek, dat vind ik wel een mooi verhaal. Ontmoeten. Ja. En dat vond ik wel ik door het bestilste. Je wil ik altijd heel talig binnen en nou, je hele flauwe taal graag nooit. Maar ontmoeten is dus niks moeten, niks hoeven. Ja. Ja, dat is een echte ontmoeting. Ja. Nou, had je niks horen en er zit geen mutten of vast. Nou, dan is het een echte. Die heb ik nooit realiseerd. Maar vind ik wel hele mooi inderdaad. Ja. En daar kom je op een soort van iepen houding naar elkaar, zonder plichtsgevoelens. En daar moet je eigenlijk het beste respect naar elkaar te hebben. Ja. Door boer staat niet gewoon het ABC, dat kan niet haast niks meer schelen. Nee, maar dat is ik net wat mij schelen kan. Wat mij schelen kan is, stel dat wij in een wat pijnlijke situatie te lonen komen. Maar weet dat dan wil ik die opvangen, zeg maar. Zo is het. Dan wil ik dat er net op onkomen liggen. Nee. Dat is een soort van mijn natuurlijke neiging, zeg maar. En dat is dus een van mijn laatste inzichten. Want daar moet ook geheimen van het leven. Nou, dat is een van mijn laatste inzichten. Ja. Dat niet oké is. En is het dan ik thuis dat er altijd als er ruzie is, dat je denkt, nou, als ik deze set door, weet ik dat het ik weer beter wordt of zo? Want het leidt vaak in je vermogen om dingen te redden of dingen. Ja, dat had hij wel mooi te mooi zien. Ja. En ik mooi dit inzicht ken ik dus inderdaad. Ik wil projecteren om in die situatie. Van ja, daar ga ik die neiging. Ik wil eens om dan al verder oor te denken. Omdat ik denk dat ik diegene daarmee help. Of het nou mijn vrouw is of mijn bam.
Maar eigenlijk soms hun dus op de meer rond te jou om eigenlijk hun eigen verantwoordelijkheid te nemen. Of, het is net zo dat ik iedereen deerpamperen en alles van gaan regelen, helemaal niet. Maar op cruciale momenten ga ik die neiging wel van, nou, dan doen we het maar zo, of dan doen we maar dit, of oorzaak ik dat wel van of is zo. Maar wij moet je de oren inderdaad eigenlijk wel eens te kwad doen. Maar de banners, voorbeeld, wat betekent dan? Je oudste zoon die werd van een studiekeuze en die wist het echt net. En hij moet dus natuurlijk zelf bedenken wat hij wil en wat zijn interesse leidt. En dan denk ik soms dat ik al redelijk beeld heb van Wat de kist hem, hè? Ja, misschien wel beter denk ik dan dat hij zichzelf op dat moment bewust is. Dus dan mag ik heel erg oppassen om hem net al te bot te stuwen. En ik snap heel goed dat hij dat zelf doet. En ik mag natuurlijk net van hem zeggen van, nou dat moet het worden. Integendeel. Maar dan moet ik wel vechten dat ze in mijn eigen onderdrang om dat te doen. Ja, want eigenlijk wil ik hem het zelf ontdekken laten. Maar wil ik hem dan wel naar de tas stuwen. Ja. Wil ik hem naar de tas stuwen dat hij het zelf ontdekt. Maar zelfs dat hij naar de tas stuwen mag ik natuurlijk al net van. Wat is het worden? Dat wat ik dacht. Bestuurskunde. Ja? En NHL gaat hij doen. Ja. En wordt hij dan politicus worden? Of, ambtenaar is al voor. Nou ja, in ieder geval iets in het openbaar bestuur. Ja. Ja, altijd echt politicus of ambtenaar. Ambtenaar klinkt altijd als... Maar dat is natuurlijk het dom dat saai klinkt. Fantastische ambtenaren. Wiebro Jorritsma vind ik een geweldige ambtenaar. Die is toch een keer ambtenaar van het IR worden of zo? En net van niks, ja. Nee, maar het vak ambtenaar, beleid. Nee, laat ik het doorzetten. Om het weer even bij je zoon te brengen. Maatschappijleer is je favoriete vak. Ja. En die had een heel soort interesse in maatschappelijke dingen. En dan kan ik me heel goed voorstellen dat zijn studie en zijn beroep als beleidsambtenaar heel fascinerend is een keer. En daar zit natuurlijk alle sociale kant nog niet heel spannend binnen. Sociaal-geografische, sociaal-economische kant. Dat vind ik geweldig. Ben mijn favoriete onderwerp. Alleen het klinkt, daar komen we nog wel op. Maar het klinkt zo saai ambtenaar, maar dat is eigenlijk heel dom. Nee, Maar ik weet dus net dat hij, of ambtenaar of politicus of zo, maar hij zit nou wel dichtbij wat zijn echte interesse is. En dus denk ik dat dat wel klopt. En dus heeft maar de hand op haar, heeft dat die route, of heeft toch een beetje stuurt? Ja, dan maar we hem vrij. Nee, maar kist, ik bedoel, dat is niet werk. Ik trotte vreeg je een kist sturen. Ja. En dat is maar dat haast ook, neem ik gewoon, dat is een onbedwingbare neiging die je hebt. Ja. Om toch zo stiekem mooi wat. Ja, maar ik geloof net dat het stiekem wel is. Meestal zit ik wel eens, als je gewoon in gesprek binnen, zo zeg ik dit ik. Ben je zeker aan het werk? Nee, het is andersom. Ik heb van mijn natuur... Hoe is de best als je werk van maken? Ja. En dat geldt ook voor psychologen en dat geldt ook voor acteurs. Maar vragen stellen is essentieel om... Ja. Dus dan is het net zozeer sturen, dat met hele suggestieve vragen stellen. Zo'n beroepskeuzetest. Hou je meer van forelvissen of van... je probeert natuurlijk altijd zo eerlijk mogelijk alles te vregen. Maar mensen die je dierbaar binnen en die het even moeilijk hebben om hun paard te vinden, die wil je natuurlijk wel graag helpen. En dat kun je dan het beste doen, toch vragen te stellen. Dus het op die manier te doen wat het is bij je vermogen luidt, dat klopt. Maar uiteindelijk stiekem zit je natuurlijk wel wat te sturen. Net als stuwen dat ik vind dat hij dat warm had. Maar dat ik denk dat het de verkeerde kant op gaat, dan probeer ik wel... Ja, wat is verkeerd? Nou ja, als je denkt dat hij iets kiest, of dat je... Het hoeft nou geen om zo, maar het gaat ook wel vrienden. Als je denkt dat hij een paard kiest, dat ongeluk aan leidt, dan probeer je dat toch wat bij te sturen. Ja, maar ik vind dat je echte vrienden, en die kan ik op je hand tellen, maar op naasten, daar moet je best, als je, ik vraag je dan ik wil eens, wil je dat ik er iets van zeg wat ik werkelijk vind? Ja. Of zal ik je gewoon... ik heb wel eens toen mijn beste vriendin, en daar ga ik er echt in van. Maar een jonge verkering hier, die ik net zitten zeg. Toen had ik zo van,
je hoeft net misschien buiten te komen of ik kom leven als je alleen nog bent. Want het is net mijn maat en dat zult ik net worden. En als het zo is, ik ga gewoon verder en ik wil graag dat ze hem kennen leest, dan doe ik dat. Maar het is net, in deze fase is het, nee, mag ik hem net. Maar vond je eigenlijk dat zij mooi hem ophouden moest? Nou, nee. Nee, want ik weer werk op jeugd benijd van, zit er ergens een ingang of had hij een kant die ik nog net ken? Meestal hebben verschillende kanten. Die in een keer mijn eigen wijze egocentrische terugvinden. En dan hoort ik, nou jeetje, de mantelzorger ten top. Ja. Dus dat kan wezen, dat je die kant van hier nog net zien hebt. Maar toen heb ik zei, ze had hij hem zien lid en ze had er hem gedraagd naar die, hoef ik hem net mooi te maken. Dus dat is best sturend of bepalend. Ja. In wat je zegt, wat je, of de vragen die ik wil stellen, die ben, kun je zeggen, ja, dat is gemeen, want je drukt de vinger op het zere plak. Ja. Maar Is dat eng? Vond je dat toen eng om te zeggen? Nee, want ik ben in een boek, dus als ik het net zei, hier is het wel vanavond, denk ik. En dat is net om dan te sturen. Maar je mag totaal jezelf wezen. Ik in hoe je denkt over iets. Ja, en ik denk maar die zoon, als je totaal open bent en die zelf, en dan wist hij al van, nou, het zal die kant uitgaan. Ja, vind ik het net per se sturend, want die jongen van 20 had echt wel zijn eigen zin en doel. Ja, Ik denk misschien dat hij zei, ik geef werkje op de wand, als dan denk ik, nou, dit gaat de verkeerde kant uit, maar... Ja, ik geloof net dat mensen bang horen. Ik heb een scheidhekel aan advies. Hè, dat mensen ongevraagd zeggen van, nou, ik zou maar dit en dat doen. Of, maar vanuit oprechte interesse kun je dingen net fout doen. Nee. Heb je er wel spijt van dingen als huid? Als huid? Ja? Nou, ik geloof, ja, dat klinkt stom van net, maar nee, net van hele wezenlijke dingen. Omdat het altijd uw leefde was. Ja. Meestal door het leefde soms. Ik wil net handige dingen. Maar ja, ik vind dat het uit een goed hart komt, dan kun je het ook net. Nee, ik vind spijt zelfs altijd zoiets moeilijks. Want wij kunnen nou spijt van haar. Stel nou dat je bent, letter, stel nou de 10 bent of niet bent, letter zien u zeggen van, ma'am of hart, dit haast echt helemaal fout. En dan ga ik goddoor iets aanleggen van honger. Dan ging daar wel vreselijk spijt van haar dat ik dat verkeerd en dat ik wel mienen van dan had ik dat inderdaad misschien wel helemaal verkeerd in haar. Maar als ik me dat net bewust ben op dit moment dat ik het doe, dan je zit ik maar je vermogen en je doet het leefde naar je beste vermogen en als je dan je ergens net bewust is dat dan een spijt? Nee, ik vind spijt vind ik altijd een heel raar iets eigenlijk. In het Engels is het beter uitdrukken, hè? Feeling sorry of samen. Ja, en er zit een verschil tussen feeling sorry en regret. Ja, dat toevallig totaal hebben we het van de weekend nog deze rand. Ja, Okay, want inderdaad, ik heb het nooit ergens spijt van. Nee. Ik heb wel verleden week gewoon hier mijn excuses aanbeen over een periode waarin had ik alleen nog maar rond werk weer. En net goed nagedacht hoe het iets weer varen over. Dus je kan wel zeggen, doe destijds had ik dat net goed in. En daar ben ik niet bewust van. Maar bewust wezen van en bewust wezen dat ten koste geeft voor die persoon. Ja. En dat vervelend vinden. En dat is iets oorzaak spijt haar in de zin van dat ik achteraf oorsdingen. Wat misschien. Wel ken hem, maar maar inderdaad spijt. Nee, dat er. En ik weet niet hoe het met mij zit, maar keuzes praat ik altijd zo recht van mezelf. Net als ik hier kwetst, hij is dat wat hoort, maar ik geloof net dat zij is. Maar nu, maar die baby, zeg maar. Altijd, we zijn 2017 en hoe is het net? We zeggen het. Wat het hier brengt. Ja. Correct in december. Dus altijd net slagen weer. Dan ik zo, nee, maar ik prima. Want dan ken ik dit wel. En dan komt de baby er. Wat doet, zou je net slagen weer dan er weer net gebeurt? Nee. Maar dus de kant waarop het beweegt, daarin redeneer je jezelf ik.
Maar wat is het een raar uitgangspunt? Van waarom had het niet 2020 en dan was het maar net? Nou, ik kies een gevoel dat 2020... Dan moest het 2020 bij worden. Nou, nee, net om het eertal, maar gewoon... nou, ik ben 34 Ja. en ik denk ik wil wel ambitie Ja. zo'n wezen en net in al van die rare risicotabellen. En Nee. ik heb er heel lang over nagedacht. Mhm. 2 jaar, wel of net. En Ja. een soort... Dus toen dacht ik, nou, als het was, dan doen we dat dit hier. En ooit Ja. moest hij de bek horen terug. Zo. Nou, dat wel om mezelf. Dat Ja. hebben we lang genoeg. Zo. Ja. Maar als dat net slagen wie, dan volgens mij is het in de meeste zaal in je hollen dat je zegt, nou, ik prima. Dan geven ze nooit boetelaan of we doen eens dat. Ja. Dat eigenlijk alles oké is, dat je het vanzelf in die kant wil Dan maak je praten. eigenlijk maak je het een verhaal Ja, zelf rond. ja, maar ik in alle brug niet van nou, Ja. geven we die kant. Ja. Ja. Maar is dat een gave? Dat is dan... als je maar vrij resoluut daarin wijzig is van nou, dan geven we die kant op en geven we die kant. Of bist u daar ooit in als orde mee? Weet ik net. Ik weet hoe bestoot erin. Nee, ik denk dat ik langer twijfel in blijf. Van ga ik er wel goed aan dingen. Ja? Ja. Misschien twijfel ik wel langer voordat ik een keuze maak. Nou, in dit geval heb ik Wat van ik- mijn wel heel lang twijfelen. Ja, ja. Dus, ja. Oké. En wat voor keuzes? Nou, heel soort keuzes. Als er zo'n speed had, mijn grootste angst is om ondoordachte keuzes te maken. Ja. Ja. En dan ga ik net wel iets, zeg maar de grote dingen in het leven, Ja. dat wat je dan ik hoor niet meenemen in je beslissingen. Dat wordt net ondoordacht wel. Dus daar ben ik heel twijfelig in. Ik ben in die zin net kordaat van, nou, mijn buik zei dat we ook zo aanmaten in het leven, dus dan gaan we ook zo in het leven. Nee, En wat voor keuzes heeft dan lang... nou, hoe je leven niet als je willen. Dus wat er al je bij hebt. Wat je wel niet willen, hoe je wel niet willen. Had je maar je gezin een andere kant uit willen of dezelfde kant uit gaan blijven willen. Had je maar je familie of maar je vrienden hetzelfde paard volgen wat je volgt. Of dat je eens een keer de andere kant op willen. Soms kun je denken van nou, misschien ben ik wel vrienden, we komen brekken wel. Of Ja. ik ga verlet van die hele nieuwe impulsen. Daar moet een term voor komen, dat je een vriendschap beëindigen willen. Maar dat is... Ja. Dat is een hele lastige vriendschap in die zin. Ja. Want net dat ik daar actueel mee wrakseleer, helemaal niet. Maar dat klopt, eigenlijk zo'n je dat heel helder mooi zien. Maar dat een maatschappelijke term wezen, dat iemand helder is van, oh ja, dit Ja. werken tussen ons net Nee, meer. En... Vriendschappelijk euthanasie. Dus. Ja. Of gewoon uitbuiten. Of Voltooid vriendschap. Daar heb ik een kliniek voor, dat is wel echt. Kliniek voor voltooide vriendschappen. Ja, daar heb ik in ergens heen. Ja, hoeft die net Ja. per se van te klaaien, maar Nee. ja. Ja. Maar dat soortige keuzes, daar ben ik net kordaat in. Wilst Nee, dat wel? nou, Ik kan zo heel makkelijk zeggen van nou, ik kies... Ja, nou, als 2 jaar nooit achter die zwangerschap. dat wie dus inderdaad, ik was helemaal idioot van mezelf. Ik denk, jeetje, de ene keer links, de andere keer rechts. Dat vond ik net leuk. Want, maar meestal, Waar zit de twijfel dan? de twijfel zie je het in... ik ben altijd redelijk alleenig wel tevreden. Mhm. Ik vermaak mezelf wel en ik heb genoeg vrienden en een leuke vriend. Maar echt hechten aan iemand die het nooit voortgaat, ja, dat vind ik wel... Kist de vriendschap maar in bank is net opzezen. nee. Nee. En dat is moeilijk? En net, want ik ben redelijk loyaal en ik kom wel wezen bij mensen waarom dat ik al een heel soort geduld mee heb. Mhm. En die dan, ik wil weer terug zetten van ja, maar ik wil wel graag vriendschap. Nou oké, dan zullen we weer eens wat het heen gaat. Maar mijn vriend zegt altijd, en nou, gaandeweg denk ik dat heel tijd oorzaak wordt, maar jij kunt prima zonder mij. Ja. Ja, ik zeg maar, jij kunt ook prima zonder mij. Ja. Hij ik ken toen ik het net weer. Mhm. Dus een meis kan altijd wel zonder de oor. Ja. Het is minder leuk, ja. Maar ik denk omdat ik wel aardig wat... Nou ja, de eenheid is voor die in de orenheid dingen. Ja. Dat ik altijd denk, nou ja, meestal geen of voor of de.
ik mag mezelf net afhankelijk maken Nee. van die oor. Nee. En die afhankelijkheid, en ken mezelf, ik werk in de zware en maar mijn neefje had dat. Als mijn zus wat gebeuren, zo liet ik alles uit de hand vallen en zoeken voor hem wezen. Dus mijn hart is heel groot. Dus ik denk dan dat in december, als je wel wat uitkomt, zeg maar, dan, dan is dat wel intens. Ja. En dan weet ik, de rest van mijn leven, dat het dus in je is dat je zo'n intense lijn mee hebt. Dat levert je dan heel veel vreugde op, maar vast ik zwaar en verdriet. Ik denk, het leven is hier leuk, maar ik mezelf dat nou zijn in diepe smieten, zeg maar. Kist ik zeggen van die band is de enigste misschien wel, uiteindelijk. Best ook niet een verlatingsangst bij hoest te hebben. Die zal net op een gegeven moment zeggen van nou, ik red me wel of Maar je jaren wel van mensen dat het van nou bij de liefste dag dat ze eens een keer naar de oppas gaan, ja. is het loslaten. Ja. En dat is je snoltje nog. Nou, dat weet ik niet, hoe ik daarop reageer. Nee. Ik wel redelijk in die zin op mezelf, als ik een dag aan het werk ben, vergeet ik dat je wat zit, zeg maar. Ja. Maar het is wel intenser, zeg maar. Ja, Dus maar als er één boon onvoorwaardelijk is die man niet bij natuurlijk. Ja. Dat weet ik. Ja, Maar is dat beklemmend of is daarvan zo zit ik in van dat is mooi een slechte ervaring en die is haast in die jeugd mooi het verhaal. Is dit dan misschien een uitgelezen moment om vol die onvoorwaardelijkheid te vieren? Dus dat kan een geweldig gevoel van vertrouwen opsmieten. Ja. Of is dat beklemmend? Daar denk je van bliksem, nou zit ik... Ik denk beide. Ja? Ja, en bedoel, die spreuk, this is your life. Ja. Het is haast, this is our life. Dus dan kiest... Je hebt dat maar traveling light. Als je die fijne dingen hebt bij dag en je hebt jezelf en je de enige dat ik me zwaar gaan hoog te maken is mezelf. Ja. En ik ken mezelf en ik weet wat ik om mezelf heb. Je bent onafhankelijk daarin dan. Ik stap in de auto en dat ik ergens in het midden van het land de file ontwijken wil. Dan ging ik ergens naar de stad in of ik iets ergens een hapje en dan kom ik dan en ik WhatsApp wel naar Walter dat ik wat later ben. Ja. Maar en ik bleef ook een soort werkje, hebben we het meest napraat, maar ja, op vreed kinderdaad net. Nee. Daar word je waarschijnlijk net over. Vreed is die verste dag, ja, dat is dus denk ik, ja. Dat hij maar praat? Ja. Maar het is dus je maakt je eigenlijk krijg als speel je een speeltje op een computer en dat beheers je en dat is overzichtelijk en er zitten wel eens wat lastige dingen in en elke week een mantelzorg en relatie is altijd werken. Maar je denkt, nou, ik moet een level hoger en intenser. No. Ja. Ja. En ja. Maar als het wetter is, ja. Ja, we moeten eigenlijk gewoon die Y dus aan de wij hebben. Dit is... Ja? Ja, dat is... Ja, zo simpel is het wel Dan weer. is de rest er redelijk intact worden. Do what you love. Nou, dat valt er haast. 6 meer? Ja. Nee, maar dat is het toch? En verder kist hem redelijk travel often. Kist ik nog wat aan. Share your passion. Nou, dat is ik wel... Hij moet even opnieuw ophangen worden. Wacht even, waar is mijn gaffertape? Die ga ik nog direct... Die MacGyver-rol. Oh ja. Nou, we zetten hem ergens deel, want dit is wel... Maar hij hangt zo mooi daar. Ja. Probeer het nog even, ja? Maar zit waar je zat te zwitten dat dat eruit beslacht of zo? Ik denk het. Wij hebben tussen de zonsondergang meer. Ja, foei. Nee, ik hou in mijn eigen hoek met jongen, maar hij is helemaal niet mooi. Oh. Het is niks, het is een rare, domme wie nevel. hij? Just zo nevelig dat het is. Ja. Nou, gelukkig hebben we hele heldere pateren, dat scheelt. De helderheid moet van dijk komen, joh. Die komt net van boeten. Maar de lood van het wetter, hé, was dat... Mooi, hè? Ik begreep dat het krijgen van een band als een soort... nou, tsunami is wat wild, dat we in oren namen. Ja. Meestal kun je vaststellen hoe het is dat zo'n golf hoe die heen komt.
En dan kist die scrap zetten in het zaal, maar dan kist ik denken, nou ja, ik blijf maar zitten. En, Maar ik denk, ik hoe ouder is wist, dan ben je dan relatief Oud. net de jongste man. Hoe moeilijker dat het misschien ik werd. Want je gaat natuurlijk als afvaller zelf bedacht en beleefd en alles. Dat het, je leven eigenlijk als afval inricht. Dus de ingreep is misschien groter. Als wanneer je jong ouder werd. ja, want dan bleek, hoe komt je van alles? Ja. Op hetzelfde stuit. Ja. En dan ga je nog helemaal net zo volle doel en vrijheid en weten wat je wil. Nee. En dan, nou ja, dan kun je er ook nog wel bij. Ja. Toch? Hij stoot samen. Ja. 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 Ja, wij winnen beide, ja. Mijn vrouw en ik, wij winnen nog helemaal eigenlijk Bleu. ons leven aan het, wat aan het inrichten. Nou ja, dan komt dit erbij, nou, dan richt, Ja. dan richt je het niet meer bij. Weet je Ja. wel? Terwijl ik een appeltje eitje. Ik zit dat ik wel ontvruwen, dit letter mijn vraag schreef van wat we willen net bij. Dat ik denk van, jeetje. Ja, het moet ik net zo'n project worden. Nou ja, het is bij u min of meer vrij snel in één gebeurd. Toch is het Maar gewoon dat- geweldig, zie je. Nou ja, Dat ik is word altijd het de net grap, al zie je. geen al te plastisch uitdrukken, maar ik hou wel eens dag van, dat had dus van een hele hoop twijfels en discussies Praktisaties. behoorden van, Ja. oh jee, doe je dat? Want ik zie ook wel vrienden die dan op een gegeven moment, als twijfelen van, doen we het eigenlijk nog wel eens zo. Yes. Dat kan ik me heel goed voorstellen, dat Ja. vind ik helemaal net Altijd lullig of zo, maar- hele leven al inricht is. Ja. Dan. Ja. Maar het scheelt dus ik, want anders is het misschien ik wel heel lang piekerd. Ik denk, misschien heb ik het wel nooit door. Nee. Misschien heb ik wel nooit die beslissing door het te nemen. Dat zou ik best kennen. Ja. Want Ja. ik denk dus ik ben altijd- heel blij eigenlijk dat het Ja. Sharon is. Ja. Als ik meestal maar bij een zeg, denk ik, oh ja, die had ik ondoord. Of die, Ja. ja. Maar die ben ik maar gewoon in de vaart te volkeren. Ja. Ja. Baas er ik van dat het, als je dan nou zo volle over mij gaat en al die gedachten en alle mensen die zocht en alle adviezen. Nou, ik snap ik wel weer. Maar je dit wel. Ja, Ja? het is goed. Want het is plastic, hè? Het gisteren Ja, wel ja, al dat van kun je wel. mij. Zo. Ja, Nou, dat is hem. Toch? ja. Ja, ik denk ik wil weer dat je hart groot genoeg is om daar... Ik heb er geen idee van mij te zien, hè? Nee. Heeft toch wel eens dat... Dus just dan ik al van die striptekeningen van... Oh, dus die dan op 5 minuten langer op een wc zitten, want dan is het even stil. Ja. Of dat ook, ik vind wel dat het heel wat problematiseerd wordt. Van al die, van die zeikwieven, maar van die blogs... Van die witte wien slurpers. Die dan zeggen, Van die she goes you memmen. make me dealing with a zeikwijf. Ja. Ik denk, Ja. jeetje, zeun, toen moest het zelf. Ja. Rotmokkel. En die scrollen oor en band van, ja, Monster 1 en Monster 2. Nou, Jit Walter Monster. Ja, dus toen had ze een monster 1. Dan kun je het. Maar Ja. dat vind ik eigenlijk heel akelig. Ja. Denk ik, nou, ik heb er lang hoe nooit dacht. Ja. This is your... Denk je. Ja, toch Nou, ik zwier. ga ermee op. We zetten maar in het deel. Oh, ik had een lichtstikkelstuk. Oh, nou had ik niet... Ja, nou is mijn leven stikken. Nooit. Oh, wat erg is dit. Hij is echt stikken. Dan mag ze naaien van is haar. Natuurlijk. Nee, het leven had een rauwe hand, toch? Dan moet je op tarrieden. Hij krijgt leerd van de grote goeroe, Bart Kingma. Ja, maar ik wil net haar dat in leven een soort van lekgrootje aan de onderkant. Dat alles aan zo voortsiepelt. Als je de blogs leest over hoe je van onderen ruïneerd wordt, is dit het takelt. Oh, wat is dit erg. Dus dit... Goed. Nou, Ik heb begrepen dat je net meer fatsoenlijk op een trampoline kan, want je hele bekkenbodem laat ons zien. Die barbies. ja, dat is een boete mooi praten hoor. Dat had ik nooit zelf Nee, joh, alleen maar bij dat- leven ervaren. Maar, Dat is de teneur op internet. echt weer? Ik kan ik niks meer Ja, lezen. maar Lewis Kat uiteindelijk is Bert dan gewoon een geweldige Ja, verrijking dat van je denk ik leven. ook. En Echt, ja. daarom sinds ik er een jaartje in. Laat ik dan ook maar even de positieve Ja. zijn. Ik vind Ben, en we hadden nou al heel gebreid Ja. over, alsof het een heel raar wezen is. Nee, dit maar is- het is fantastisch. Ja. Echt weer. Wat is, ik helaas, dat heb me wel, dat rekken me wel. Dat vertelde in ik liep op een congres of zo, hoe zijn ben. Het zit helemaal lied-ding. Maar die liedsen die moest dan Joost nog wekker maken worden, want die pis hoort in bed. Ja.
Het is Friesk, hè, dus mooi. En die hellen dan dat been uit bed, zoals een soort schanulke, zo'n lappenpop. Zo. Ja. En dat zo flat zo'n schouder en Ja. dat zijn van die jermes. En hij zei, ja, dat is eigenlijk het mooiste wat er is. Dat iemand gewoon staat vertrouwd. Nou, is hij die tilt niet wel. Ja. Ja. En dat, denk ik, is het dan het gevoel dat je nedig bent en dat je zinvol bent op een raad? Of... Nou, misschien was je daar net over nadenken. Want misschien, ik weet het net, ja. Maar misschien is dat nou iets. Mijn vrouw zei altijd van de momenten dat dus ben krijg geboren win of een paar dagen, Ja. per week oud win en dat ze dan naks in een eentje maar dat ben op borstlas, dat ben echt mooier kennen. En wat is dat dan? Nou, misschien ligt zich dat heel moeilijk omschrijven, maar dat zal echt iets te maken hebben met een soort van verbondenheid Ja. en verantwoordelijkheid. Nee, net zwieren, net verantwoordelijkheid als verplichting, maar Varie zwaarg je en dat leefde je aan. ja. En dat misschien alle keuze, nee, alles wat je van jezelf gewend bent om nooit te denken van zal ik dit, zal ik dat in een horen kader komt te staan. Van, uiteindelijk is maar één ding belangrijk. Ik hier vroeger een collega en dus kon ik uren mee praten. Fredo, fantastische editor. Is Fredo nog? Fredo Krooshoff. Ja, absoluut. Geweldige Alleen kerel. nog die massie stem al, Ja. die met je maas mooi wekker worden, want dat ik nou, Ja, het leven is net zo ingewikkeld. Fredo is, ik mis hem nog steeds. Hij is, godzijdank leeft hij nog. Ja. Maar hij is intussen al wel een periode met pensioen. Maar daar kon ik uren mee praten over, nou ja, over dit soort dingen. Hoe zien 2 jongens ook, denk ik? Ja, Ja. hij heeft 2 jongens. Ja. Maar ik hoorde gewoon over ambities en wat we willen in ons werk en hoe vier we nou willen en wat we verder nog gaan dreamen. En Fredo die zei altijd van Bart, uiteindelijk hoef je maar één ding te doen. Dat is een goede vader zijn. De beste En vader, ergens ja. zit er daar, en dat is dus echt die man aan het borst op bed. Nee, de man met het been aan het borst op bed. Dat je zo'n soort gevoel misschien krijgt van Ja. uiteindelijk gaat het alleen maar om dat je iets goeds met elkaar doet. Ja. Dat is een soort van verbondenheidsgevoel Ja. of zo. Ja, nou ja, het grootste compliment is dat mensen zeggen, goh, wat fijn dat ik hem of haar in mijn leven heb. Ja. Of, en dat is beter als, goh, wat een goede interviewer en kon die man mooi schreeuwen. Ja. Toch? Ja. Ja, nee, En uiteindelijk. dat is denk ik wel... Uiteindelijk ga je ja. heel veel dromen en ambities, maar ergens helemaal aan het eind van de rit was het laatst gewoon dat hij bij zei van nou, wel tof, dat is toch de wiest in je leven. Ja, ja. Dat is zo. Dan zal dat ongetwijfeld het gevoel wezen wat je net echt om de woorden brengen kunnen, maar waarom wat je toch op een jong zitten, smiet dat condoom aan de kant en beginnen voor je, maar dat is... Ja, Ja. ja. We Heeft moeten het, deze even een plakje aan en dan krijg je een nijen van Nee, dus, joh. want dit moet even een goed... Nee, dat is een herinnering. Nee, maar dit keer zou bij die net meer... Er is een band en die treedt net meer op, die ook de Shavers. Johannes de Boom. Die maken een Nederlandse, ja, wat is het? Rockabilly-achtige muziek. Ja, Ik hou zo van het ranzige. Het is het ranzige waar ik van houd. Een hekje dat scheef hangt. Nou ja, en dat giet aan de oren, een hoenderdrol op een stoepen. En krekt net helemaal perfect. ja. Nou, dat is dit ik. Nou goed. Wietse Sterk had er ooit een mooie poster van hem maken. Oh ja? Ja, en die ga ik kregen van Sjoerd, een vriend van mij. Ja? En het mooiste wie dat Johannes de Boom, die schreef ik machtige teksten, gewoon songteksten. Ja. Nou ja, daar hoef ik net iets op te zitten. Maar, en die teksten, die lees hij ik ook gewoon voor als gedichten. Ja. En toen kwam hij, ik ben opgegroeid in Blauwhuis. Ja. En we ben ik machinant naar het afscheidsconcert werd van de Shavers, want die man had heel wat reuma. Ja. Onder de tatoeages, grutte Pippi Langkous kousen aan. En ja, nou, had je het heel authentiek en Kim gereed schelen wat nooit zei, dat is die man. En die kwam naar Blauwhuis en die ging zijn gedichten van lezen. Ja. Nou, maar die intanken in het dorp, wij Gerrit Reven vlakbij, we Ja. doen wel iets in cultuur. Maar dat die man daar op snelheid een medicaan. Ja. En ze zongen wie mooi, grote cowboyboots en een grote Amerikaanse auto. Ja. En die had er de hele middag gedichten van lezen. En dan weer rond bier, maar zijn vrouw weer mooi. Ja. En doet er voortgaan. Ik weet net wat op het geweldige idee kwam. Maar die deelde witte boesdoekjes uit. Ja. En ze stien wij maar de kroeg van Blauwhuis.
Oh ja, Johannes de Boom te wijven. Ja, wat leuk. Ja. Wat mooi. Ja. Hey, daar was die koffie nog niet eens op. Nee, dat zie ik. Ik leed tot die... Krijg je hem net op of was het na en ha? Nou, als het na een haast, hij is wel lekker. Zie, dan gooi ik deze even voor. Ik ga te volle praat. Nou, graag. Dan hoef ik het net aan doen. Ha. Ja. Hey, en als dat eten wordt, ik ben net, is het oor al voorbij? We hebben hier koekjes en bollen en in de koelkast ik wat fretterij. Dus Was ik een koekje? Ik hoef niks, maar ik ben net zwanger. Het is wel een heel mooie jongerijke, hè? Ondanks dat ik hier sinds ondergang ga. Want het is wel... En net koud. Nee, dat is het... Ik ben altijd... Nou ja, je mij bedeling met de koukleum, maar ik ken dat ook geld, dat ken ik meer hoe. Ja, hè? Wat zo'n die vogels nou sjen en vielen? Daar ken ik altijd lang over nadenken. We hebben twee totaal verschillende vragen. Wat is Johan, wat is vielen? Ja, maar haar ze stress, best op ziek naar eten. Want als wij dat zeggen, denk ik altijd, oh, fijn ze is een vogel te wezen. Ja. Beetje, Ja. dat lang zweven. Ja. Alleen ze hebben vaak honger. Ja. Want de groot deel van het leven staat in het teken van eten scoren. Gary, ja. Dat is een groot voordeel dat wij dat net hoeven. Dat wij er relatief zo weinig energie in hoeven te steken. En ze zijn altijd bang. Want er hing het altijd een roofvogel boven hun. Of ik zeg, toen ik hier niet hinder riet, vlak voor het begon, een grote roofvogel. Ik weet nooit wat voor roofvogel, een buizerd of een haarwik of een wiekel of weet ik veel wat. Maar een piekje in zijn klauwen van een oorbeest. Dus ja, hij is dus altijd bang voor die roofvogel die al wat er ergens zit en dat er een fox hem snipt of zo. Ik weet niet dat die foxen zitten, maar... Ja, maar de grap is dat wij er hele romantische gevoelens bij krijgen. Ja. Likkers bij sommige mensen dat je denkt, nou, die heeft het van elkaar, hè? Ik geloof er net in, die binnen net. Nee. Die binnen net. Ja, er zijn wel mensen die het van elkaar hebben, maar daar zitten we oren, denk ik. Ja, elk had zijn en dat zie ik net een... Ik zeur nooit aan de mensen omdat ik denk, ik zou wijzen willen. Nee. Maar ik vind dat er een heel soort mensen binnen die het staat denken van... Heel grappig. Ik hier het laatst een mooi... Hing het oor. Ik zei net zeggen wat het is, want dat vind ik, dat wordt nou net wel. Maar hier die is maar een soort van perfectie uit, of nee, net perfectie in de zin van perfectioneringsdrang. Maar iemand die het gewoon, iedereen vindt hem sympathiek en iedereen vindt hem aardig. Ja, en alles mooi. die persoon die doet ik, straalt ik gewoon alles uit dat hij eigenlijk heel senang daarmee is en zo. En een soort Bart Kingma. Nee, ik straal helemaal uit dat ik in alles zo lang ben. Nee, maar daar kun je dus zitten van, oh wat fantastisch dat er zulke mensen binnen. En er zijn mensen, weet maar een mensen heen wat over die persoon. En dan denk ik gewoon, ik vind het zo geweldig dat zulke mensen er binnen. En dan ben ik gewoon, en daar heer ik bij, die zegt, ja maar waar is nou het randje dan? Waar is nou het rafelrandje? En dat is net omdat ik hem net gun dat hij perfect is. Maar ik geloof er net in dat er mensen binnen dit alles... zou van elkaar gaan. Of niet helemaal alles in orde gaan. Nee, nou, komt er wel weer eens een moment dat die ik eens Ja. scheef zit, ik maar zeggen. Ja, volgens mij mag dat ik. Nee, maar... ja, ik vind dat raar. Nee, ik vind het dan soms ook raar van mezelf dat ik dat net vertrouw. Dat ik denk van waar zit het randje? Van waarom kun je net gewoon denken dat iemand gewoon heel oké is? Is dat? Maar ik denk dat iedereen ergens een randje had. Maar misschien is dat ook wel raar om te denken dat iedereen ergens een randje had. Nou ja, maar dat is ook omdat je wil weten dat de menselijke psyche zij in elkaar steekt. Dat de beeld van die onderziek en West. Als wij een foto sturen van iemand die bij het Ruud zit, maar het Ruud Iepen op het zien heer. Ja. Dat de helft van u denkt dat die man een trucje jou is idee. Ja. Sokken. Ja. Of
ik zie hoe elke die had zijn ranzige kermis in de rollen. Ja. Ja. Ik bedoel, de bioscopen zitten vol met huisvrouwen die 50 Shades of Grey fantastisch vinden. Ja. Dus, Maar zonder mensen wijzen die net zulke dransies hebben, zonder ze besteden? Leeft dat? Nee, maar het kan wel zo wezen dat diegene zo lang is, Ja. dat hij daar oké mee is. Mhm. Dus dan kun je nog steeds wel heel relaxed wezen. Maar is die daar oké mee omdat hij het accepteert? Of omdat het dan niet in de gaten had wat zijn eigen vakantie is? Want die binnen denk ik. Dit is Ik denk eenzelfde dat van die- voort stapje. Nee, ik denk dat hij dat accepteerd had. En dat hij, of Liekers de helft van Nederland, eens een keer in therapiewest had en denkt, ja, ze stek ik in mijn koor. Nee, ik zie kom wel eens mensen zien die het echt... Ja, Helemaal in vrede binnen maar jezelf. ja. Ja? Zie, ik vind mezelf net knap. Dat is het enige. Ik vind mezelf echt lelijk. Ik vind Is dat? dit waarom zijn vind ik niks hoor. Zo, ik vind dit heel leuk. Dus dat in mijn Maar wat rare... is ik Ja, ja. ben slecht in charmeren en zo, dus ik zeg nooit zo snel tegen En een het is- vrouw van was je nee, zo nooit- fantastisch uit of zo, dat nooit- is mijn gebrek. Maar nee. sorry, maar dat is absoluut net lelijk. Maar, Maar dat is integendeel. dat is mijn aparte kant. En dat is net, en mensen die me kennen weten dat ik dat net is om te koketteren of een compliment. Maar Nee. ik in foto's, video's of in een bikini op het strand vind ik echt niks aan. En dat is mijn rare. Ja. Ja, want ik snap heus wel dat IMI een bochel meer reden tot klagen had, zeg maar. Maar los van dat, ik weet dat van mezelf en ik kan er meestens redelijk mee omgaan. Dat weet wel even dat ik steen te schelden bij de kast van ja, wat maak ik gewoon ook, vind mezelf heel, heel lelijk of zo. Ja. Maar als je dat van jezelf weet, hè, ja, ben ik verder redelijk oké met mijn rouweranties, zeg maar. Ja. En dan is het oké, maar dat je zelf lelijk vindt. Ja, want Ja? nou, ik zou het wel eens oors hebben willen, maar ik door het te zezen. Ja. Het zijn elke in weer redelijk iepen. Maar helpt dat ik om van het gevoel te komen, terug het iepen te zees? Ja, en dan nodig ik meestal niet om te zeggen, ja, ik heb deze vreemde gedachtensprong of ik vind dit van mezelf. Ja. Maar ik ben er redelijk oké mee Ja. dat ik zulke ranties heb. Lik als dat orenmeesken orenranties hebben. Er staat een rubriek Maar in. kun je oké maar jezelf wijzen als je net vrede hebt met je eigen uiterlijk? Want dan zit je in de spiegel. Of Ja. nee, dus zit voor de spiegel. Je zit in de spiegel. Dus Ja, hè? ja. En dan vind je jezelf net knap. Nee, meestal iets Ik heb wel momenten, heel geregeld momenten dat ik mezelf net knap vind. Maar als betekent. Maar er zijn zo dat ik wel momenten zie Ja. horen dat ik denk van, het valt ook wel een beetje mee. sinds En- ik was die Walter. Jeetje, nou vandaag voelde ik me best knap. Of deze trui vind ik wel. Ja. Ja, nee, dat heb ik wel. Maar ik hoor mezelf, ik net, je moet tevreden wezen met jezelf. Nou, in een zekere mate ben dat ik. Maar op het moment zou ik niet onderbreken. Op Ja. het moment dat ik mezelf lelijk vind, of een periodes had dat ik mezelf lelijk vind, soms zijn dat best wel periodes, vind ik mezelf ook net leuk. Toch, nou, want dat is om elkaar zo. koppelen. Ja. Dus als ik mijn uiterlijk net oké vind, vind ik me ook net plezierig. Oh ja, maar dat Dat kun je zo scheiden? Ja, want dat vind ik in wezen het belangrijkst. Als ik 80 ben, ga ik sowieso oren op putten en deuken en rimpels. Dan best lelijk. Maar daar heb ik het oer met de cameraman op reis hierheen. Ja. Dat er gewoon mensen binnen en daar leef ik dan lever bij. Die mensen niet meer net van een foto kennen, waarin je nog je 2 uur in de make-up zit en haar. Soms dan kom ik ergens op een congres en ze, oh, jij bent... Ja, het heeft even geduurd om op de foto te lijken, maar ik ben het echt. Ik ga liever dat mensen zeggen, maar dat ik vooral zelf vind, van ik ben de moeite waard, omdat ik door wat in mijn bereik leidt, omdat ik meestal leef ha, omdat ik mijn best doe voor dingen, omdat ik wies, nooit denk ik in hoe dingen. Maar op het moment dat Dan dat dat. ervaart en Ja. voelt, Ja. en dan je voor de spiegel staan, dan is je toch een mooie vrouw.
Dan gaat dat al beter, ja. Ja. Maar soms heb je dagen dat net helemaal slaget. Nee. En zie je alleen nog het uiterlijk. Want maar net vergeten, als vrouwen willen wij elke dag inprinten met het idee dat we een spraytan gaan matten. Ja. Sabuk, kun je dat weer inhouden. En dat haar man volle minder daar is. Ja. Ik kan echt leuk worden over hoe de media en billboards en zulke dingen. Us schendlitten wat het wijzen maar te zoeken. Ja. En je krijgt haast nooit billboards mee. Heel nekende man. Nee. Hè, die bestemmen meestal keurig in pak. Ja. Dus ik vind wel dat vrouwen het... Nou ken ik wil jaloers op worden. Maar vrouwen hebben Ja. dreger om... En de hele winkel lijkt vol met crèmes die te verzwagen kunnen dat je geen cellulitis krijgt. Ja. Dus dan doe je jezelf te kwaad dat je net zo'n crème keepje, want je kan het toch oplossen. Ja. Ja. En weet je- als je een oude kop krijgt, heb je een karakteristieke kop. Maar dat is vind ik vooral, sorry dat ik daar even op terugprik, maar dat vind ik vooral de tragiek van vrouwen, jegens mannen. Ja. Rond middelbare leeftijd Yes. vinden een mensen over het algemeen dat mannen vaak knapper worden. Ja. Of in ieder geval net lelijker worden. Nee. En vrouwen rond middelbare leeftijd, Yes. ja, dat is een Daar andere hebben wij een wedstrijd. soort mening over dat... En daardoor denk ik wel dat vrouwen het lastiger vinden. En dat je banger bent dat je een kerel voortgiet. Want immers, Ja. hij gaat altijd mooi de secretaresse of mooi iemand die 20 jaar jonger is. Ja, en hij werd 40, 44, komt in Yes. de midlife crisis, had, Ja. en krijgt dan, we staan Ja. als vrouw, we staan wat minder aantrekkelijk. Yes. En hij wordt misschien zelf Ja, en aantrekkelijker. er staan hele tijdschriften mooi vol. Dan is er 3-0 achter. Ja. Op dat moment. Ja. Dus dat bangwezen voor uittakeljen en dat ze vol mogelijk ontwaan. Dus ik vind dat echt van vrouwen min, zeg maar. Ja. Hè, dat we, dus ik denk ik wel... Maar nou leeft in een gelukkige omstandigheid als je in de media werkt. Dus er was enige invloed op dat verhaal. Ja, Enkel is het maar iets. Ja. Maar wat doe je daar dan Nou, om daar doorheen te het komen? meeste, ik presenteerde dan bij BNR het ondernemersprogramma. Ja. Daar ben ik mooi stap omdat ik oren dingen doen hoor. Ja. Maar een van de meest eerlijke partijen en echt meestal ben ik redelijk, nou ja, positief kritisch. Mhm. Wie My Suit Supply, die dus verantwoordelijk is voor zulke reclame-uitings en zulke Ja. billboards, waarbij het man van typen oude gliedje. Why? Ja. Denk dan dat ik daarom een pak heb van mijn vriend dat als dit. Ik zei, u heeft geen idee wat u met ons doet. Ik zei, als ik langs uw billboard loop, ga ik mijn buik inhouden. Ja. En mijn bilspieren aanspannen. En even checken of mijn personal trainer, want ik, jongen in Rotterdam, die mij aan gewichten. En, Mhm. ik zie hem haar geen idee wat je hem daarmee teweeg brengen. En Volgens mij had ze wel een idee. weet ik net. Jawel. Ze weten precies waarom wat ze Nee, doen. want die Alleen mensen- dat zij vinden dat Net van belang. net zo bezwaarlijk Nee, of ondergeschikt dus- ja. om hun leven met commerciële Ja. belang. Ja. En Zo dat- werkt dat nu eenmaal, mevrouwtje. Ja, Toch? nee, maar ik... en dan stel ik een hele gemene vraag. Maar waarom binnen oudere presentatoren van de televisie hellen bij de omroep? Ja. Wil dat echt hele goede presentatoren winnen? Maar ja, je moet te vernijen. Ja. Vind ik bedoel, ik ben hoe ik hudder bij de omroep als dat er Ja. komen zie. Ja. Maar dat vind ik wel een kwalijke zaak. Ja. In Amerika zijn er anchors van 74. Ja. Nou, dat zijn de allerbesten. Als ze scherp bleef, hè? Ja. Als ze inkakken, ja, dan Nee. ben je er zelf bij. Dan Maar dat ben man vaak. Ja, Anchor women van 64, ben die er? Sonja Barend wordt Ja, altijd ja, als ja. enige voorbeeld neemt. Ja, nou ja, juist daarom. Ja. Omdat de enigste is. Ja. Dus Ja. ik vind die verdeling in de vrouw vind ik nog steeds scheef. Maar, nou ben ik even gemeen. Ja. Wij hebben een foto van die, ik in deze televisieserie Ja. gepubliceerd. Ja. Best ook heel mooi opstierst, heel mooi Ja. opmaken best, Ja. heel mooi gekapt, Ja, heel mooi gesminkt. ja 2 uren. Hier steekt ze in van, sorry jongens, maar ik doe niet in het feestje mee. Dus ik ging net zo poseren. Ik van- ging net van- naar een foto. Nee, heb maar die ik foto, bedoel net, ja. net op het moment dat die foto Ja, bij u ja. inlevert, dus maar op Ja. het moment dat die foto mooi zie Nee, dat leest moest van BNR. ja, dan zou je toch van, ja, sorry, maar ik ben een zelfstandige vrouw die niet aan het feestje meedoet. Neem mij zoals ik ben. Nou, maar ja, dat wie gewoon oor, want dan heb je gewoon een jas gewoon. En ik ging maar zin, geen eerbel en zulke dingen. Maar ik weet als je onder die lampen staan en je doet een keer make-up op, ja, dan schudder ik uit als schijndood. Want dat is gewoon hoe het
ja, hoe dat lucht werkt. Ja, Dus- maar dat doet het net alleen nog om net alleen de bleek te wijzen. Door ik. En dat is geen verwietje, want ik snap dat heel goed. Ja, er moest een foto komen, ja. En je doet je best om de knap uit te zien op dat moment, toch? Nou, er was een heel team die er kleer. En die had werkelijk, ik denk wel, het rijke die je dwaande was om haar 3A en 3C op mijn koor onplakken te litten. Ja, dat had ze bij mij ook wel eens bezorgd. Dus, en dan wie ik nog blied, want het wie echt een strijd. En daarna hebben we nog naaipersfoto's, ik nog weer mooi te litten. En dan heb ik de erin niet, want ik vind het echt net leuk. Nee, hè? Nee. Nee? Nee, maar ik vind... Maar als die foto waarom zo steekt, zei van wauw. Nou, die ene foto... Daar mag je er best trots op zijn, toch? Ben je heel lang met dwaande geweest, dat ik dacht, oh ja, daar sjur ik... Want meestal foto's sjur ik heel... scruten of leuk, want ik heb er geen zin in en ik heb er geen aardigheid in. Nee. Wilst collega's, daar steek ik dan bij. Die geen steen. Ja. Nee, vind ik heel fijn dat het voor haar wel relaxed is. Maar daarom maak ik die foto is al best verleden naam. Maar ik heb net echt zin om nog naar je foto's mooi te leren. Ja. Nee, oké. Ja, foto's, maar ik vind... Ik stel nog steeds maar die koffiekop. Dat is een koffie van me krijgen. Maar, maar zo staat ze in strijden wollen? Nou, dat heb ik bij die man dan in dat interview die. Ja. En wat ik wilde is nog, is dat ik... Ze was in de trein, maar van die famkes van 15, 16. Ja. En dan, ze praten door... Oh my god, deze foto is echt heel slecht. Nou, je achter me koor. Ja. En dan ben ik wel zo oud-wievig dat ik zie, meiden, jullie zien er fantastisch uit. En ik heb Dat zou je dan? Ja, hè? Ik heb heel veel jaren besteed aan piekeren over hoe ik eruit zie. Ja. En als jullie zo lief en vrolijk blijven doen, dan zijn jullie de mooiste die er bestaan. En dan, just even zo... ik wil een beker hand. En wat zeggen ze dan? Nou, dan just wel in het gezicht iets van, oh ja, het gaat net alleen nog om... hoe het mijn hier correct zit of dat die lippenstift... Denk je net gewoon oude taart, waar bemoei jij je mee? Nee, ik heb zodanig zelfvertrouwen dat ik meer dacht te zien dat ze dat wel, wat Jericho. Ja. Maar dat doen jongens ook, pubers. Als de op Instagram just famkes, just alle keer een pose nemen, met de tuitmondjes en de dukfeestjes. En jongens die just alle keer zo'n getormenteerde blik hebben. Zo'n frons in de wenkbrauwen. Ja. En, zo'n Suezkanaal hier. Ja. Suezkanaal. Maar van kijk, mij eens gevoelig zijn en niet alleen maar een brok spier. Dus die doen dat echt. Dat vond ik. De laatste hoe die verrekte baby. Die verrekte baby. Ik dacht wel van, in wat voor tijd kom je terjochten... dan ben je gewoon al het wie wat je dat zou betekenen. Maar wij hier wegwerpcamera's en je moest maar beschermen dat je de ambitie kreeg opstien en ooit maar net. Ja. Zo maakbaar en zo... Ja. Het had ik voordeel, want jongeren hebben alle keer een mooi gebit. Ja. Dat had mijn generatie net. Nee, ik net. Ik net? Ik heb mijn beugel nooit in. Ik heb hem wel in, maar daarna groeide het lekker uit door de kant. Dat is niet de gerucht? Dat is niet de gerucht? Nee joh, bij mij helemaal niet. Maar spittig genat, als je het over jezelf lelijk vindt, dat vind ik lelijk van mezelf. Ja, mijn gebit vind ik echt iets... Oh, ik heb hetzelfde. Als ik praat, dan is het af en toe krijg je een pianotoets in je tost van je... Van wie de onderkaak. Oké. Ik wie bedrijven, daar heb ik dat helemaal net zien. Nee? Nou, dat lucht mij nou weer op. Ja, nou. Maar, kijk, ik heb er nog foto's gemaakt. Ja, ja, ik heb er nog foto's gemaakt. Nee, maar, dus het had ik zijn voordeel natuurlijk. Ik vind band nou knapper als band 20 jaar. Ja, dus er is geen enkele lelijke tiener meer. Nee, bijna net. Ik zie geen puistjes meer. Nee. Maar ik vind dan wel, ik heb een... En ze maken ook vanaf hun tolfste, dat is natuurlijk 20 jaar geleden. Je kan je afvragen dat het goed is, maar in principe zien ze er over het algemeen knap uit. Ja, en dat ze al die tutorials hoe ze hun wenkbrauw optekenen maten, ja. En dat vind ik dan wel... En epileren matten, die hoek. Maar dat kinderlijke, mijn stiefzoon een relatie geschenkt is ik altijd, maar die is Alve. Nou, die is toevallig heel bot, die houdt van architectuur en esthetiek en dat zit ik in zien denken. Daar was je wel heel gelukkig prijzen, had zijn jongen op zijn Alfste. Maar dat soort dingen. Ja, het is heel serieus. Maar dus ik hoor precies hoe die pet steen maakt en die broek en
We zitten eens een keer in... is hij vies? Ja, klopt niet. Laten we weer nog praten. Dat is net goed. Het is echt zo, er klopt niks van. Dit is ook weer water. Een pisbak. Wat je hier mis? Ik had toch precies goed dingen? Ja, maar hem er heel goed in. Maar het iets kordater. Nou, wat minder twijfelen. Dat is toch de les. Ik denk dat dat het toch is, hè? Minder over nadenken. Ja. Nou, ik zal het één keer proberen. Sorry hoor, even deze voet gooien. Ik zal niet... Ja, min is... Hey, en viel je net gegeneerd als meer eten worst of drinken was gewoon dwan, hè? Want... Ja, zeker. Oké. Maar we zijn samen praten. Voor jij? Bedoeld? Ik? Nu voorbij? Nee, ik neem koffie. Maar tas toe. Ik moet deze wel even bijvullen. Maar toen zitten we in de tram. Ja. En toen hier een slipper zo'n. Of sandaan. Ja, zei hij. Ik ga denk ik geen sandalen aantrekken of slippers. Ik zei, waarom niet? Nou, ik vind tenen echt heel lelijk, zei hij. Ik zei, jeetje. Maar je bent nog een kind, daar hoef je helemaal niet op te letten. Nee. Maar dat soorten van dingen. Van ja, je heel bewust wezen. Ja, ik bij die leeftijd. En dan ga ik naar de grote squallen. Ja. Maar dan denk ik, nou, dat wie bij u iets letter en ja, ik heus wel op Maar sneuten. dan kan ik me ook voorstellen dat net in die karakter ziet om wat maar die uiterlijk bezig te wijzen. Ja, maar ik net zozeer in die generatie. Je ging Nee, ergens te watchen. Ja. Ja. In plaats van dat je zeggen hoe je een vlog maakt zien op YouTube. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dus meer maar mijn koor ik wat denk ik. Maar ik weet net hoe die bent. Die bent natuurlijk Het is al wat oors, ouder. het is een oor, want vloggen is natuurlijk ook een manier van omgaan. Dus krijg ze altijd mensen klagen dat social media zo oppervlakkig is. Nou, Facebook Ja. en Nee, dat vind ik net altijd. Nou ja, nee, dat vind ik net. Nee. Nou, ik ken me voor. Het is natuurlijk vaak net een goed gesprek. Het is natuurlijk korte quotejes. Maar ik vind de voordelen daarvan is dat ik daardoor mijn volle grotere kring mensen contact hoor. Want ik ben bijvoorbeeld een hele slechte beller. Dus ik bel je nooit vrienden zonder reden of kennissen. Ik zit maar in de 12 of 3 ring. Ja, ja. Oh, helemaal net. Nee. Na 2 maanden van ja, ik had niks te melden, maar ik tik eens even hier. Dat ken ik net, dat doe ik nooit. Dus ik hier altijd zo'n hele grote groep die voelde dan weer, gewoon omdat ik dat net goed onderhouden koer. Dat ik denk gewoon, dat krijg ik niet goed van me koer. Nee. Maar dankzij social media ga je dus weer een hele grotere kring waar ik contact mee heb. Ja. En dat is dan binnen lietse dingetjes. Maar toch leuk. Ja, ik heb mooi blauw huis. Dan zul je al je band die je als juffrouw op club gaan of in de klas of klasgenoten. Ja. En dan ben je echt grut. Oh, wauw. En Ja. we hebben een fanfare in het dorp. Schitterend. Ja. Mooi. En een scootje. Ja. Ja, ik vind dat ik inderdaad. Ik leed Walter zit net op Facebook. Dus ik ja, maar of mensen die zwieren dingen mooi maken of mooie dingen. Ja. Ja, je hebt volle meer om Ja. te gaan. Ja. Ja. Ik zit op het Lauwers College in Boetenpost en Nick de Vries, die maakt nou een serie filmpjes die we op Venster op Friesland publiceert. En kwartlien van een week hier een filmpje over zijn jeugd op het Lauwers College. Ja, Ik ken hem nog van die tijd. We zitten krek net bij elkaar in de klas, maar we konden elkaar wel. En dus hij vertelt over zijn eerste verliefdheid op het Lauwers College en in een ringelbar in Vinkeleerst. Ja. En als Jos dus dat wordt plaatst en via social media, via Facebook gaat dat natuurlijk roesjong. En heel soort oud Lauwers College squalband die reageert op van dat vind ik nog en die tijd, weet je wel. En dat krijgt oors zonder social media nooit van elkaar. Nee. En ik lees dan al je berichtjes van mensen die ik dan eigenlijk nog ken van mijn middelbare schooltijd. En dat is toch leuk? Ja. Ja, dat vind ik dus. Nee, ik vind het En vloggen en dat soort dingen, dat had iets. oppervlakkig. Ja, nou zoiets. misschien wel iets in zekere zin narcistisch. Of in elk geval, het is een andere vorm van omgaan. Je bent waande, maar de meest vind, perfecte kant van het. ja, dus het is een soort van schijnwereld misschien, maar aan de andere kant is het ook een vorm van communicatie. Ik vind het net alleen maar slecht. Ik vind dat ik wel weer leuk.
Dat iedereen op een... Je krijgt een andere manier van omgaan, want iedereen had zijn eigen podium. Wij hadden vroeger net een podium. Dat is net een podium. Nee. En dat zag dat waarschijnlijk zelfs heel wel worst op game met als... Nou, je probeert een microfoon te pakken of dat soort dingen. Maar je had in principe net een podium. En ook kan iedereen een podium krijgen. Ja. En, maar daardoor meen ik wel eens dat alles maar leuk is of dat je... Ja. Ik heb een heel soort jongeren zeggen, ik wil vlogger worden en dan sjurren je mooi naar die filmpjes. Ja. En ik ken me echt heus wel een beetje inleven in ben, heb ik al jarenlang dingen op binnenkampen en zo. Ja. Maar de humor en de content zeg maar, had niks te krijgen met, of net altijd, met de oor of leuk mammekoor of een spultje eraan. Nee. En ik de fuck jou en de... Het is wel heel woestaalgebroek al hier. Ja, maar misschien ben wij al wel ouderwets aan het worden. Want misschien denken wij nog heel wat van... Je moet eerst een inhoud hebben voor je die communiceren kennen. En in nieuwe communicatievormen... Hoe je misschien net eerst een inhoud te hebben dit jaar. Maar is het een soort van interactie. Ja. Maar een soort van... Ja, god. Het is wel heel erg oppervlakkig roeptoeteren, zeg maar. Ja. Ik zit nou alleen nog maar omdat ik net alleen nog maar een oude man was erop van... Ik ben gewoon dus ik probeer... Dan is het na. Ja. Nee, maar... ik denk wel dat omgangsvormen heel bot ontverhoring binnen het rol. Maar ik bedoel eigenlijk dat Zulgrif echt positieve kant had. Ik wil er net in dat soms alleen nog maar een negatieve ontwikkeling wijzen kan. Wij toch bijna een volstrekt verwrongen zelfbeeld of wereldbeeld krijgen. Want ze lezen ik in krant meer, maar ze krijgen via al hun Facebook-algoritmes alleen dan nog maar de dingen die nog leven zullen. En vinden we al ideeën eng, dat vind ik al ideeën eng, dat soort dingen. Maar ik geloof er ook in dat altijd wel weer daar komt wel weer een corrigerend beweging op. Ja, of zo. dat just ik wel weer. Dat mensen meer beginnen binnen of dat elke keer roept van... Met de mammenkoren solidaire basisinkomen regelen, want zo ken het ik net of zo. Ja. En dat wij denken van maar zo'n vlag aan ben, dat zet een soort van fantasiewereldje daar wat nergens op slaat. Dus dat is fout. Dat denken al die banden die het joggen, die denken dat die hadden het ik wel in de gaten, maar die vinden dat net zo slim, want dat is onderdeel van hun manier van communiceren of zo. Ja. Zoiets. Ja. Ik ben al heel vaag aan het lullen, geloof ik. Nee, maar volgens mij is het... je mag ontjouwings nooit zien als alleen verkeerd. Want dat weet hetzelfde, dat filmpje van ik ga mijn mobiele telefoon net neder. Nou, het is nou verrekte leuk dat hij er is, want je kan niet met zien vreun. Wekelijks contact. Dus, ja, ik ga alleen wetter, want anders dan wordt het niks met mijn koffie. Nou ga ik het tussen wel een stomme versje van een radio zien hollen, hè? When she goes na. Had ik dan, hoe heet het? Op Facebook alleen nog maar you might be, dan wist ook van dat ik eigenlijk in het zeikwier vind. Ja. We zeiken meestal te followen. Waar is het follow zijn? Ja. We van denkt Hardy de. Ik moet even geconcentreerd dit zoet al gewoon, dit zat ik het niet zeker. Ja. Dat zoet al gewoon een werkje maken.
Ik weet net wat mee. Ik ben allergisch voor gewone dagelijkse dingen belangrijk maakt. Maar dat klinkt ik wel bijna elitair of zo. Dat is, zo bedoel ik dat ik helemaal net. Maar, ik vind er niks elitairs hoor. Nee, maar alsof het alleen maar altijd over belangrijke dingen gaat. Maar ik ga zelf totaal geen wezenlijke interesse in de ombieding bij de Poys of bij de Jumbo. Want je ziet naar je keukenkast had. Ja. Interesseert me helemaal niks. Wat voor auto had je haar? Interesseert me couldn't helemaal care niks. Ik less, weet wel wat ik een mooie auto vind en wat net, maar in wezen vind ik dat totaal oninteressant. Ja. En de small talk vind ik verschrikkelijk. small talk ben ik net goed in. En ik ken er dus net hoe wij als meestal small talk als dat er niks dat het daarbij bloot. Dan worden lietse dingetjes heel belangrijk. Weet je? Als dan de buurman de container en daar te lang bij de dik steen laten had en dat wordt echt een ergernis, dan jek ik al. Maar de wenners die in het dorp. Ja. Dwarpen ben ik heel goed in small talk. Ja, maar ik net. Hoe gaat dat dan in Rieën? Toch, wat weet je Rieën? Ja, Rieën. Ja. Nou, Rieën is wel een leuk dorp, mag ik zeggen. Het is net een zeikdorp. Daar ben je net vol na. Dat vond ik wel mooi. Ik zit even te handen zien maar mijn ontvanger, of mijn zender, sorry, die valt van mijn regelen. Ik ga bij het werk altijd in een panty hingen. Dan is ik altijd, als vrouw wel, als een jurk aan haar. Maar zag ik die panty dan net al? Nee. Nee. En nou helemaal net. Nee. Ik ga geen panty, shit. Nee, want zo'n ding in 3 keer per week zit er een vreemde man ergens in mijn panty. Zo'n ding feesten maakt ze niet lang. Ja, en die komen altijd, denk ik, mooi in een woordopmerking. Dat is altijd dezelfde grap. Om het ijs te breken. Ik moet even met koude handen hoor. Ja, precies. Ja. Zulke small talk vind ik wel weer grappig. Ja, hè? Van die grapjes die... dat ben ik net zo goed in. Nee, maar ik had een beetje in het dorp met volle les van, leeuw ik. Maar dat had ik te mooi... je maakt er wel, maar misschien... Maar je dat altijd en overal wel. Maar dat is wel een mantra wat ik mezelf altijd probeer voor te houden. Je moet er gewoon echt bij jezelf blijven. En dat is een vreselijke dooddoener, maar dat is echt zo. Ik ga echt net mooi doen in een dorpsfeest, omdat dat mat. En nee. Als ik er zin in had, doe ik mooi, maar als ik er geen zin in had, doe ik net mooi. En dat wiekt mij... En net in een feest, maar ook in verplichtingen en in omgangsvormen. Speakerpoepen. En dat hebben wij dus wel heel bot. Wat zei het? Seks slaan, weet ik altijd. Ik moest op zijn buis zitten en me kon maar skippen. Seks slaan. Ik denk, je slaagt altijd in je shirt op hoor. Zak slaan. Zak slaan, ja. Maar dat vinden wij dus wel heel erg... bewust dat wij daar kwamen te wennen, want we konden dat hele Rieën net toen we daar kwamen te wennen. Ik wist niet eens dat het bestier. Maar wij dat huisje, dat vonden we zo prachtig, zat te laaien en zo kwamen we net lonen. En toen werd ik me wel heel erg bewust van, in het begin is het in grote, als je uit de stad komen, en dan werden wij net in een heel grote stad, maar is het ingedrukt bij het Haanstra film wat je in zitten. En in het begin ben je taskoger en dan is het leuk. Dan is het een geweldig fenomeen. Ik zie het binnen de kwartste keer zit ik in het keertsbestuur. Een geweldige anekdote. Ik heb mijn voornaam van we komen in het dorp en natuurlijk... Ik vind wel dat ik in ieder geval iets doe. Maar ik wil er net in zitten als een soort van randstedeling van precies. Dus de eerste wedstrijd me vervregen en dan liep ik me wel wat, dat wil ik wat doen. En de eerste die ik me vrij heb het keertsbestuur. De Serenhoorn, of hoe je het nee, VVV Klaas Mug, die bij juist. En
Ik wil zeggen, ik ben gereformeerd opvoed. Dus sporten geef bij u altijd op sneeuwen. Ja. En het fenomeen snijsport, dat zit gewoon totaal uit in mijn systeem. Dus ze vregen mij voor het keersbestuur en ik wist helemaal net niks van die keersvrouw. Dus ik zei van, nou ja, ik wil best wel in een bestuur zitten. Ja. Maar als dat betekent dat ik aan elke sneu en op een keersveld lijn dan is dat niks voor mij. Nee, dat is helemaal niet zo. Nee, op sneu hoeft er nooit op het keersveld te staan. Maar ik zei, nou best, wil ik wel in het bestuur. Ja, kies is altijd op snijden. Dus ik zie elke snijden op het veld. Nee. Nou ja, dat soort dingen. En dan kun je dan in het begin natuurlijk heel erg om eigenlijk wel de lol van inzien. En eerst viel je een soort van, alsof hij in een Bert Haastra film zit. Maar toen werd ik me wel heel erg bewust van, dat is een soort van witte broodstijd. En op een gegeven moment gist erin. Ja. En dan moet je dus oppassen. Ja. Net dat je er net in moet, maar je moet er wel heel bewust wezen van hoe je daarin zit. Ja. En dan moet je zelf wapenen. Dan moet je echt kiezen van, de dingen met ik goed in binnen, die ik echt maar leefde door en graag door, die ken ik wel. Ja. Maar ik moet je net in al je constructies verzaaldrijden, omdat ik, nou ja, dus je moet er jezelf wat beter opbaken in of zo. En dat doen we nog steeds. En dan moet je er scheid aan mensen wat van je vinden. Dat is natuurlijk, dat ben ik. Het is in die zin in de stad, ben je ze anoniem wezen wat je wil. In de stad kun je scheid houden om wat iedereen van je vindt. En in het dorp moet je scheid houden om wat iedereen van je vindt. En in de stad kies je correct uit degene maar waar je in de kroeg zitten willen. Ja. En daar hij het net wat uitkiezen, dus nee, klopt. Klopt. En dat geldt maar een beetje hetzelfde als die verhoring in communicatie terug de tijd heen. Dit vreegt ik weer een andere vorm van communicatie. Ik kan me dat in het begin, ik was toch van het eerste jaar dat we daar waren, of het tweede jaar, toen ging ik naar hier op halen. En toen dacht dat is een teerpunt. Dat is of jou een keer voorbij kwam. Oh nee, maar dat is helemaal een teerpunt. Ik vind Kele man hartstikke oh nee, maar het is net een teerpunt bij mij. Maar de vierde keer. De tweede keer. Ik zou het niet eens een keer tot zo die kuip was. Niet van de eerste, dit is de tweede keer. Nee, maar het heeft al 3 of 4 keer geweest. Ja? Nou, het is net een teerpunt. Echt net. Maar, oh ja, toen dacht ik van. Toen stond ik bij de eerste, tweede keer bij ons op een merk op het dorpsfeest. Ja. En toen dacht ik van, oké, als ik nou gewoon mijn hier geel verder weer word, dan zou ik prima hier nou nog door de band te stappen met geel verder hier. Ja. Maar zoek dat over 4 of 10 hier ik nog door. Nou, want meestal dan al 4 of 10 bent binnen, dat je nooit je hier verder weer, zoek je dan nog een keer door. Ja. En dat ergens had ik me toen wel gezegd van, ik moet er dus van waken, of mij van waken, dat ik dus altijd die keuzevrijheid hoor. Als ik nou mijn hier geel verder weer zoeken, wollen zoeken, dan mag ik dat gewoon doen kennen. En al zei het dan een heel dorp van, dat kan echt. Of dan kiest hij niet te hudraven en dat in je site, nou, ben sportief? Ja. Dat soort dingen. Ja. En dus je moet je in het dorp daar wat meer van wapen, denk ik. En aan de andere kant is het net als mij, het scheelt wel, hoe had je zelf al binnen en hoe vrij had je binnen. Ik rom mijn knalpezen, lippenstift en lege kist en voor het eerste famke maar heel kwart hier in het dorp. En dat maakt mij net voluit. Nee. Maar ik vind wel weer dat je mijn beeld van meisken en van de vrouw is breder en toegankelijker worden. Ja. Omdat je in het dorp het net wat uitkiest nou. Dus als je in een kroeg zit, moet je wat vinden kennen en moet je een peteer omgaan met een administrateur. Hoe zie je je administratieprogramma? Ja. Wat ik ben. En Rjoch zit een boer die het wat eerst een melkrobot had. Dus ik denk wel weer dat het de andere kant had. Dat je... en dat is toch ik wist van die boer. Daar kunnen we nou wel op scalen van we hebben hier landschapspijn en blablabla. Maar daar wist ik van dat gesprek met die boer, hoe die erin zit. En dat echt net alleen nog maar een rotzak is, die een milieucrimineel is. Nee, dus je krijgt volle meer begrip van. Juist, dat vind ik van het dorp wel. Ja. En als je een jullie-feestje hebt, nodig je alle famkes uit. Anders ben je gewoon de dikste trut die er is. Want de binnen maar 8 of 10. Ja. En in de stad is het ben je selectief, ken je een ziekje wat die vrienden binnen. Ja, ik vind het wel vanzelf misschien dat die ben ik wel steeds, ik vind je te saai naar de stad. Maar ik vind het van Ben wel een groot goed. Wenny krijgt in Kwawiet. Ja. En ik vond het wel leuk dat... Jij bent het permanent of zo nou en dan?
Want dat weet ik net precies bij, want er hopst wat op een del Ja, van klopt. hier naar de Ja, andere. mijn stiefzoon woont in Rotterdam, dus Ja. om het weekend is Walter daar sowieso. En ik had de helft van de week congres in Den Haag en Amsterdam. Maar noodwien kwam niet wanneer we nou haast lieken tegen bij Amsterdam, was dat we vanuit Rotterdam in de file reden maten. En Walter wen het Ekking kwamen we nou. Ja, dus wij zijn altijd together, zit Ja. maar meestal tijd. En soms is het zo dat ik weekends dus uit bij Beppe ben en hij in Rotterdam. Ja. Maar ja, je kunt het ontnoten, is het voor de helft van de tijd. Omdat kwam ik wat meer levensruim had als een Lieds appartementje in Ljouwert. Maar ik stie even boeten, mooi een nieuwe boorman te praten, want ik maak al die namen even van die 80 inwoners. Ja. En er kwamen de buurtbands, ik wil even zeggen, Ja. die kwamen allebei maar zo'n Shetland pony, die lieten ze uit. Ja. Ja. En wat ik leuk vond, als je in de stad reed je elkaar voorbij. Maar ze kwamen er gewoon bij staan. Ja. Want zij zullen volwassenen als hier van Harren en dat ik een praatje maar mooi te kennen. Ja. Misschien wel small talk of al het weer gepraat. Maar dat vind ik, ze gaan ik mama koor altijd waar het een beetje taal is, had ze een zwem-app. En ik geef ze dus mooi het heel dwarp of wat maar zin had. Geef ze het over de dik, geef ze te zwemmen. Ja. Dus dan just hier nog maar zwemtas en een handdoek erin en dan komt de oren aan. En dan geef ze, ja, dat vond ik zo'n Haanstra moment. Ja. En ik ben in Mairon, ik hou echt net van koud water. Dat had ik wel zijn. Maar ik ben wel in benieuwd hoe je hem dat dan doet. Ja. Nou, en dan doen we even op slippers. En dan broeken we de slippers als een zwemvliezen, weet ik veel wat. Ja. Maar dan komen ze uit het water. En dan lijkt een famke van 6. Nou is het een vrouw van 41. Nou is het een vrijgestelde boerman. En dat is al hier in. Ja. Dat vind ik wel echt mooi. Ja. Of in het dorpskrant in Blehuis ben je 15 en je schreeuwen mooi. Sikko Rietma die het volle aarde is, maar weet je, koffie mooi drinken en je hapeteer. Ja, ik vind dat wel echt een rijkdom. Wat je... En de keerzijde daarvan, dat mensen net alles tegen elkaar uitspreken, want ze moeten altijd weer met elkaar verder. En die kant, Ja, maar... dat de pickorders bepaald binnen, dat je één keer een beetje het sukkeltje van het war binnen, kom je er haast niet meer doorheen. ja. Ik generaliseer al natuurlijk, maar... Nee, maar we weten al die ene vrijgestelde jongen die het altijd de Bob is, die er altijd grapjes hoe je maakt. Ja. Ik denk wel dat dat wat minder eng is dan Jereveen, waarbij had je meer, nou ja, wie de altijd liedser. Maar wat ik nog zie, bijvoorbeeld onder de generatie 20ers, waarin wie het generaliseert van, nou ja, je ging naar de MAVO of de HAVO, ging naar snit, zie je een baan in de bouw, in de zware in het onderwijs. En zo doen we het zelf, hè, ik ben boer. Maar als ik zie hoe de jongeren in het Blehuis de wereld reizigen en een brede scope krijgen en hoe ik mijn pees lippenstift, ik ga een trots waar op fietsen. Ja. Denk ik dat Blehuis wel in de categorie valt die het iepen is. Maar ik denk dat Blauwhuis een typisch voorbeeld is van een iepen en Ja, bijzonder dorp. geweldig, ja. Het is net voor niks katholiek. Of tenminste, dat is heel bepalend van de sfeer van het dorp. Ja, Maar er zijn natuurlijk ook een heel soort dorpen die dit volle sluiten naar binnen. Ja. En werd pickorders Ja. al bepaald binnen. ja. Als Ik dat- Welcome to the Village. Ja. Nou ja, in dat festival heb ik een paar portretten maken. En dan maken, ik weet het meer wie de foto's maken, Afke Mansal, dan maken een portret van die. En ik hier daar een audio-interview onder. Mhm. Waarbij altijd een heel vervreemd beeld is, want die blote jongens en had een ja, monoloog. ja. Over hoe het in het dorp ervaarde. Ja. Ik denk de helte weer negatief. Mhm. En dat ging over, ik weet het net, misschien dat mensen in Reduzum nou heel leuk horen, maar dat ging volgens mij over Reduzum. Mhm. Dat mensen kwamen te wegen in het doktershoes. Ja. Mooiste hoes van het dorp en dan komen boetelanden zien, hè, mensen Ja. uit de stad. Ja. Ja. En die ging een hele vrije opvoeding en die mem die altijd mee waren weer, zetten ze de zandbak in de huis en het wien wat hippies en vegetariër, denk ik of zo. En dat famke, dat koest in die blikje en dat ze het er ook hier, dat ze het er nog dreig maar hier. Ja. Dus ik geloof, ja, het maakt het heel soort uit. Een vriendin van mij rent mooi een aparte hoe het wil, maar mij in Ljouwert en net in het dorp. Ja.
Nee, maar dat Ja. is hetzelfde als wat Ja. ik niet zei, dat gele hier. Ja. Dat je dat in je dorp eigenlijk niet meer door, hè, omdat Nee. je al te bot eigenlijk je positie in die constructie is eigenlijk al bepaald. En dan kun je dan haast niet meer uitkomen. Nee, maar dat bepaalt... Uiteindelijk doe je het zelf. This is your life. Ja, nee, Ja. nee, dit is oude lijf. Nee, dat klopt. Maar het is moeilijker om je daar vrij van te houden dan als je anoniem in de stad leeft. En dan is het deel van al die social media en internet en die naaie beelden en filmpjes. Dat je het beeld er breder van wordt en denken, ach, daar ben ik Enzo Knols. Had Bart zien but geel verwet. Net in je zijn vreemd. Had je wel eens wat litten? Dat is dacht, nou, doe ik maar net, dat is wat te apart. Ik had de neiging om nee te zeggen, maar misschien is dat wat te makkelijk. Volgens mij. Nou, ik ben in ieder geval. Een voorbeeldje. Wat ik dus. Waar ik mij dan heel erg bewust van ben. Van hoe het zoiets werkt. Wij bouwen bij ons in het dorp en het dorpshuis. En dat doen we mooi z'n allen. En dat is echt fantastisch. Ja, hè? dat is leuk. Dat is alleen maar positief. En ik was een soort stuurgroepje die dat op poorten zet. En hij natuurlijk altijd iemand die de grote onjager is en die doet het ik geweldig. En hij een groep komt in en daar zit ik in. Ja. En dus ik vergader die nou en ik mooi en ik scroll stukjes in de dwarfskrantje en ik scroll de verslagen. En dat is, want dat is wat ik dan Ja, wat je goed niet meer. meer. Ik mooi de website van het dorp op dit Ja, nou. ja. Maar er moet natuurlijk ook gebouwd worden Ja. en er meer vrijwilligers nodig. Want als we het al je terwijl nemen, dan moet ik even net betalen. Dus vrijwilligerswerk is belangrijk. En, er wordt dus altijd permanent op dit moment een appel dienen op vrijwilligers. Ja. En dat doe ik ook, want ik scroll dat ik van jongens, wel vrijwilligers nodig. Maar ik pak zelf net een hamer en een boormachine en ik ga daar staan te werken. En dat doe ik bewust net, omdat ik ken dat net, ik ken het klussen. En ik viel me daar dan ik ongelukkig in als ik daarin tussen, want ben je natuurlijk ook mensen die volle meer ervaring hebben als bouwvakker of timmerman of zo. Dus maar dan is dat lijstje zo mooi ophangen. Ik ben aan een stumper en dus ik viel me daar net lekker onder. Boven dat leid ik een leven waarin ik in mijn vrije tijd van alles altijd onhoorde dingen opbouwen ben. En dat wil ik net op jou. Nee. Maar je viel er natuurlijk ook continu de druk van eigenlijk ben ik al lul dat ik daar nooit kom, weet je wel? En dan moet je dus heel erg zien, ik doe het dus net, ik ga er dus net heen, maar dan moet je jezelf dus wel zien wapenen, want je bent dus heel snel geneigd om te denken van, nou ik ga er toch maar heen, omdat het ook zo lullig is. Ja. Maar elk had zijn rol, toch? En dat wil ik dus net. Ik wil er net heen gaan, Jimmy zijn, vanuit die druk. Maar tegelijkertijd, dat is dus de sociale druk. Ja. En nu ben ik een volwassen kerel en ik ben een redelijk... ik loop me net zo vol van wat mensen van me vinden. Dus ik ken die druk weer staan. Maar ik kan me heel goed voorstellen, als ik dat zelf al zou vielen, dat heel soort mensen dat vielen. Ja. En daar misschien nog volle meer les te gaan. Ja. En dat is... Philippus Breuker zei ooit eens een keer toen je het zien, er waren ook bozen. Vanaf mij die schreeuwde een portretje hoor en... iedereen die vertelde, je positieve leuk en dat is terecht waarschijnlijk. En hij zei als wetenschapper, socioloog, het is een dwingende maatschappij. En toen dacht ik, maar dat is natuurlijk wel een beetje. Maar aan de andere kant weet je, als je het houden leefbaarheid en oer grutskwijzen en dan weet je, daar moet je erom mooi bouwen dat waarop ik je moet het zelf de show had. Ja, klopt. Je moet het zelf mooi bouwen. Ja, klopt. Maar is dat lood op zich gewoon een boorleur van jongens, ik zoek graag willen, maar ik ken helemaal net timmerie, dus... Ja, ik had dat van tevoren zijn in die groep van dit is mijn rol en dat hoorde dat ook echt net. Nee. Nou, en dat werd op dat moment geaccepteerd. Maar daarna, en op een gegeven moment ben je in je letter, neemt dat natuurlijk wel weer wat. Dan boort het dat weer wat om, zo. En dan had ik zoiets van, jongens, maar ik ga net elke keer zeggen. Nee. Dus sorry. Maar dat is een mensen er echt wat van wanneer komt het toe? Nee, maar je viel er dat natuurlijk wel. Maar daar kan je dat niet benemen. Maar dat is wat ik niet schrik zei, omdat je algemeen met elkaar verder maten in je dorp, gebeuren heel soort dingen natuurlijk
eigenlijk net meer beneemd. Hè? Omdat heel veel dingen worden net op een spits drukken of hier op een uitsprut. Ik wil nog net een heel negatief beeld door het Daar wil ik een waterkanaal grap maken over. Nee, maar dat is wel... dat is in Dwarpemsa. Dat is in bestuurlijk Frieslandsa. Ja. Want je komt elkaar heel tijd wetsen. Ja. Dus je wil er net ruzie Nee, maken. het is de Friese ziekte bijna. Hè? Nee, het is zo. Ja. Dat we dingen net op de spits drukken. Nee. Want je komt elkaar altijd weer Ja. zien. Maar in wezen een soort van de relatie beter wees dat je dat wil. Ja. Zie ze. Ja. En dan is er een rol in, want ook is het heel aardig dingen benieuwen. Ja, dus misschien zit ik wat een kwart in meer al. Dat is oké. Ja, maar je kunt wel loot op zitten van. Ja, dat is oké. Toch? Je mag gewoon wel loot op zitten. Ik vind dit hartstikke kut. Wat vind je ervan? Ja, nee, maar misschien ben ik in die zin, ik hoop wel te bot in die constructie dat ik net met alles is. Dat is ook in. En dat ik zelf denk dat ik daar net vol les van heb, maar dat het misschien was is. Dat is best mogelijk. Ja. Ja. Maar of haast net van conflicten? Nee. Waar wel? Ook dat niet. Nee, ook maar... dat niet. Maar eigenlijk was het zo, dus de oren ergens met dat randje dat er wezen. Dan Ja. met het bij het dorp met dat randje dat er ik wezen. Ja, dus dat dat is kind ik toch zo. nooit perfect wezen. nee, dat is ik zo. Nee, misschien moet je dat wel meer benemen. Ik weet het. Ja, het zou kunnen. Bij de volgende vergadering Dan klappen we erin. binnengekomen stuk Bart Kingma. Die had ook nog wat op zijn leven. Ja, hoe vind je zelf dat het gaat? Ja. Ja. Maar in die werk? In die werk? Je kan iets groepken. Ja. Nee, nou, ja, nee, ik word net van mezelf afgekomen. Bij Omroep Friesland was dat ik. En in bestuurlijk Friesland was het zo, maar dat hij bij de omroep ik, dat je met elkaar verder matten en dat sommige dingen net uitsprutsen worden. En dat je elkaar al heel lang kennen. Dus soms ik al weten van ja, ik ken dat wat zien diegene zeggen, maar dat pikt hij dan nooit op. Of, en in zo'n constructie, voordat je het weet, zit je daar wel in. Ja. Dat is wel een gevaar. En ik kan al wel heel stoer zeggen van dat ik daar los van ben of dat ik daar net al mooi doe. Maar stiekem is dat misschien wel net zo. Nee, stiekem ben ik misschien ik ook gewoon zo'n dingen niet Voorzichtig, maar wat doorheen. Ja, want ik ben net, en tussen vrees zijn we heel snel tussendoor ik van conflict. Nou, ik hoor dus inderdaad net van conflict. Dus ik probeer, met we jongen begonnen, ik wil meer vragen er wie een beetje bij te sturen. Hoe vind je het zelf dat het gaat? ja, of hadden we die kant op gaan. Ik weet net jongens dat het verstandig. Maar Maar je krijgt toch wel eens echt, dat stinkt nou, genoeg feedback op die werk. ik vreeg er wel altijd om. Oh ja, ik zeg ze altijd, ik vreeg mensen om kritisch, echt kritisch te wezen. Ja. En ik altijd van mezelf, ik ken ik goed over kritiek. Ik ontvang graag kritiek. Eigenlijk leren we soms als dat compliment. Een compliment kun je alleen maar dankjewel zeggen. En kritiek kun je wat met de wand. Ja. Hing het een actiepunt op vast. Ja, nou, of kist het er net met niet wijzen, Ja. maar in ieder geval zet het in ontdenken. Ja. En als je zegt, goh, dat is het goed. Ja, fijn, dankjewel. En dan is het klaar. Nou, maar dat is soms ook misschien omdat je, dan kun je het nog zeggen, ik vind dat ik lastig met congressen inderdaad. En dan vraag ik wel, maar wat vond je dan specifiek goed? Want dan kun je, weet je van wat er gewaardeerd wordt. Ja. En door dat te vragen? Dat door ik net eens vragen, joh. Nee. Wat vond je specifiek goed? Nee, maar dat toont je. Een soort, oh ja. Een soort bal even bij. Nee, hartstikke fijn. Was het de interactie of de vragen? Zeg maar, wat is dan onderscheidend wat ik vast moet houden? Of wat anders is dan bij andere conferenties? Ja, dat. En ik vraag je dan altijd van... Maar wat wie er dan net goed? Wat wie dan een kritiek? Of zeg alsjeblieft wat er net goed is. Ja. En dat is net omdat ik onzeker ben, maar omdat ik mijn kritiek ken je wat. Ja, en omdat ik weet dat het nooit... ik ben zelf altijd mijn grootste criticaster. Dus vaak... Je moet zelf wel wat omkeren. Ja, dus als mensen dan iets is, hekken lang betoogd of zo. Maar dat is omdat je heel kritisch bent. Ik denk dat is ook ik wel zo best. Ja. Dat ik dat op pikken mutten of... Ja.
Dus het is ook een soort van prettige zelfkastijding om het nog eens even van meesken te jaren. Ja. En een soort louterend van, oh ja, het is heus net een dikke zie en het kan heus nog altijd beter. Ja. Want ooit ben ik haast kleer. Ja. Toch? Ja. En dat zijn we nooit. Dat Nee. willen we ook nooit. Nee. Maar had je nou altijd best wel altijd iepen en eerlijk dan? Ja. Ja? Ja. Echt? Ja. Ik geef van de media een economendebat in Scheveningen. En er zijn 2 jongens, relatief jong, maar vaak 40ers, 50ers, 60ers die het presenteren. Ja. En dit waren jonge jongens en die moesten een monitor presenteren van we hebben onderzoek die naar de economie in Zuid-Holland. Ja. En ik moest gauw voort, moest de boot hebben. Ja. En ik zei, jongens, ik ga weg. En ja, bedankt. Was je tevreden? Hoe vond je dat wij het deden? Nou, ik zei, en ik maak hier bier een compliment, want die jongens die hier net al uitkreunen, sheets en je werd heegleraren had ik maar komen. Ja. Maar die hier het heel leuk, mooi infographics die hier zijn. Ja. Nou, ik zei, dat en dat weer erg goed. Ik zei, dit weer 10 minuten. Ik zei, vooruit je maas eens een keer langer presenteren. Maar ik neem het altijd in trainingen, dubbele espresso. Want mensen achter in de zaal moet je ook bij hun kladden pakken. Ja. Dus ik zei, dan mag je wel eens een keer wat meer zeggen van... nou bent u natuurlijk benieuwd naar hoe het dan zit in Rotterdam. Ga ik u laten zien. Want dan hast het ritme of de schwung erin. Maar ik zei, dat zit ik er wel bij. Ik zei, ik ben een mierenneuker. Dus ik zet wel eens een 7. Maar als je zegt, ik wil een 10, kun je dat erbij doen. Maar vond je het een zoon of vond je het eigenlijk een 5? Nee. Oh nee, maar ik ben altijd echt eerlijk. Ja. En als je dat... als je het zou brengen dat mensen er wat mee kennen... Of je ziet goh, wat jouw sterke punt is. En dat is net dat ik het helemaal sugarcoated sizzle. Maar wat je sterke punt is dat je heel rustig blijft bij je presentatie. Wat daar het gevaar aan is dat je bij rij 3 ongeveer de mensen kwijt bent. Ja. Dus je mag jezelf wel iets meer laten zien. Ja. Ja, jouw rapport zie voor zelfs dat je mensen nou, dit was wel echt een 5. Ja. Maar... en als het een 4 vindt, zou is dat dan ik? Als meesken het vreeg je wel. En als ik in die setting zit met meesken... Soms wil ik alleen nog offline om 3 vragen te stellen en in een woord te rekenen. Ja, dan maak je je plak een beetje witte. Ja. Maar ik werk in een soort dezelfde congresbureaus. En had ik een spreker echt... je hebt soms economen uit Engeland. En die komen voor €3.000 onzien en die jouwen echt een KUT-presentatie. En dat bureau verregelt van, wat vond je van de spreker? Nou, dat is echt niet goed. Wat vond je zelf? Nou ja, dan, en je kan dan eigenlijk... Er wordt van u dat zei ik net zo goed vond. Nee, maar je kan ik net liegen. Dus nee. Dat is... Nee. Vind ik wel knap. Wat is knap? Het toen pas knap wees, want ik kan heel goed liegen. Nou ja, omdat ik omdat de confrontatie ermee ook is. En ik kies me waarom krijgen dan op dat moment. En, ik zei net dat maar ik denk dat dan heel veel mensen dat net horen. Nou, het is ik wel dat je... Was ik naar een boetentje of is het koud? Ik doe in een jas komen, ja. Want ik dacht dat het warm dicht. Oh ja, maar dat vanaf is ik dat wel. warm dicht doen, kunnen we naar een boetentje. Eigenlijk is het wel heel mooi. Om. Een slag om. Dat vind ik altijd leuk, dat je op een player 20 altijd even zien hoe volle pinken aan er binnen. Maar er nog buisjes erop. Je hebt altijd reden om. Maar ben je hem op een player? Nee, maar hoe je het als het in het warm bent, dan trest de boorman die het even... Ja. Nou, het mooi heilig wezen, maar het is wel mooi. Het is wel mooi. Het voordeel is dat we nou ook net zo volle sjoggen van het boorplatform. Ja. Maar zolang dat wij ons huis net ontkoppelen van gas, dus de vragende consument binnen, maar dat ding daar lezen. Ik vind het ik wel... Meneer Kingma. Nee, maar dat vind ik... Ja. Want ik vind het nou eigenlijk een hele mooie metafoor van... We staan hier echt in een fabelachtig longenskip. Ja. En dan worden we dat dus net zien, eigenlijk. Want dat is de eerste
wat wij met elkaar zeggen van, goh, wat is hier prachtig, oh, wat jammer van het boorplatform, weet je. En tegelijkertijd vertelt het eigenlijk precies inderdaad hoe wij in het leven staan. Want zat het hier uit, dat had niks met je manier van leven te maken. En die houden dus keihard nodig. Dat is het tweede gasveld van Nederland, Nooislachteren. Ja. En dat boorplatform, ga ik me vertellen laten, had iets van 12 miljard euro opsmieten. Ja. Dus we vinden het een lelijk ding, maar hij maakt voor mij wel fort, maar ik lap die 12 miljard euro net bij. Nee, en Dus- dat is ik maar de Wiemoen. Ik vind dat proces mooi democratischer, want ik vond die serie Dit der Romakke is goed. Die van Hogendoorn. Ja, Ja. maar je zorgt gewoon de oemacht en het, dat net marmekoor te redden valt, dat begrijp ik niet. Dus ik hoop je dat in zo'n... Maar stond je ermee bemoeid? Want dat is midden in het gebied daarin kwam. Ja, nee, dat spelen alle jaar. Politiek. Ja. Ja. En mijn vriend zei ik van, wel jammer van die Wiemoen. Ja, ik vind het prachtig, want het is het toonbeeld van hoe de mensen uitvoeren, hoe het ik in. Ja. En ik vind het wel echt sneu van mensen die er net verkeerd en die te krijgen hebben met slagschaduw. En ja, dat proces net, dat die politiek net alles kan als za. Maar zo de uitkomst oors kennen, daar toch? Nou, ik denk... Het is net los van welk proces je ik maar kiezen, ben er altijd slachtoffers. Er zijn altijd mensen die dat slagskaart in de keuken hebben. Ja, ik denk hoe het bij u, in ieder geval bij Kwamwit stiert, heb ik er in het dorp geen last van. Er stiert eentje bij je op het hiem. Ja, nou ja, als je op het toekomstig babyjemmeke lezen, dan jij dat loert. Ja. Maar dat loert vind ik, het loert van innovatie. Dus dan kun je er mee omgaan. Ja, dat stoort hen net. Nee, maar ik vind hoe het meesken en er weer een man in trainen. Want nou, hoe die druk in het dorp was toen zeist, altijd meesken verdeeld. En als er zoveel emotie en druk bij komt zetten van ja, we matten wel, want dat mat denk ik wel over kennen. Of wat je bij wijze van spreken een grote Wiemoenen top organiseren in verschillende gemeenten. Ja, hoe dan wel? En liet die bewoners in elk geval meer mooi denken als dan toch weer achter slettend waren. Maar ja, dat is misschien naïef van mij toch? Ik had het antwoord net, ik weet het net. Ik vind het hele ingewikkelde daarvan. Dus dat is een soort overheidsding. Volgens mij is die nog steeds van de NAM. En ja, natuurlijk in commerciële partijen. Maar de overheid had een heel groot grip op wat gasboord wordt en olieboord wordt. En bij die Wiemoen en machinepanelen zoals dat ik ben vaak particuliere initiatieven. Ja. En dat vind ik zo'n ingewikkelde. Want ja, het is de boorman, daar word je mooi terug door. ja, maar dat is een boer die had groen. Ja. En op die groen kunnen Wiemoenen. Ja. En ik ben die boer zijn yield. En misschien is dat voor hem ook wel een hele prima manier. Ja. Maar ik zou misschien bij wijze van spreken ik wel een Wiemoenen houden. Alleen ik had geen groen. Nee. En dus daar zit een rare constructie. En dan denk ik, als we dat meer collectief in groepen Wiemoen zetten. Ja. En die boerman, want ik bedoel beschermd dorpsgezicht en weet ik wel wat. Dat die boeren dat net samen doen kunnen, maar dat je daar wel meer begrip voor hebt. Want nou ja, slagschaduw en de psychische klachten binden wel degelijk vanzelf. En dan denk ik, als je dan maar kon zeggen, nou oké, we worden net in de achtertuin, we worden geen slagskaart, we worden dit, dat. Ja, nou dan ga je te zwemmen ergens bij een maar en dan zul je daar 20 op een regen staan. Ja. Dan is dat wat we met elkaar... Ik weet niet wat voor land het is, maar dat had haast elke maand wel een referendum over iets. Zwitserland toch? Ja, Zwitserland had in Europa de meeste referenda. En dan denk ik, nou, organiseer dan een groot referendum waarbij als je... Maar referenda, of vaak van die simpele zwart-wit antwoorden. Nee, dat is omdat de vraag ben je voor of tegen? Ja. Ja. Nee, dan vind ik bijvoorbeeld dat je mooi pas stemmen als je west op een informatiejong. Als je mooi dacht, als je de plan goed zien naar de voor's en tegens. Ja. Maar op die wijze besluitvorming, heb ik het idee dat je nooit maar de formatie in de verkiezing. Ja, wij hebben zo stemt. Dus heb je een groter acceptatievermogen als het
Sagien is in plaats van dat het willekeur is wat de plan van de boorman binnen. Ja. Dus ik snap de frustratie wel van mensen die ten nooit zijn. Die denken, ja, ik wil geen boeman wezen, maar ja, dit doet me pine. Of je hekt met verkeersen. Nee. Dus dan liever die dingen van uit die tuin en meer collectief op een plak. Ja. Maar ik bedoel, ik snap dat het lastiger luidt als dat we nou in 10 minuten zitten. Maar... En er is haast net een plak wat er net een partij is die er les van had. Als je in zo'n maas hebt, beginnen watersportondernemers te klagen. Ja. En als je ze innovatie zet, beginnen milieumensen te klagen. Ja. En als je ze op Verstelon zet, beginnen burgers te klagen. Ja. Het is... Ik wie vorige week zien we even op het Drielandenpunt en dan op Vaalseberg. Ja. En dan kist ook gewoon onder richting West-Utrecht, kist je en wat Duitsland uit en wat Nederland uit, want daar zit het vol met wiemoen en daar nog net. Ja. En ik vind dat net mooi. Ook dat zei je. Nee. Tegelijkertijd had ik wel het gevoel van, goh, die ben volle verder als wij in duurzame energie. Ja, en ergens had je dat een goed gevoel. Ja, de energiewende, ja. Ja, maar tegelijkertijd ook naar het landschap, dat denk ik van, poeh, dat is wel heavy. Ja, maar had je dan dus meer met elkaar besluiten hebben van ja, we willen die transitie dan. Ja, ik ken het wel. Nou, je hier toch speed. Als je dan uitspritsen of je er iets hoe mooi denken kan. Ja. Ja, dan is er wel meer besluit van het volk van nou ja, we kiezen hiervoor. Ja. Ja. En net not in my backyard, zeg maar. Nee. Maar die landschapspijn, ja? Ik ga het boek net lezen, en ik zeg het lezen. Dat is misschien ja. Ik denk niet meer mooi. Ja. Je veelst je dat zo? Ik vind het vol een heel belangrijk thema. En nog even los van wat je vindt en wat wel of net mat. Ik vind echt een kwaliteit van Friesland is het landschap. Ja. En ik vind dat je een heel soort, in zijn algemeenheid, ja, dat je een heel soort voortgooien omdat je denkt dat je mooi hobbelen moet in economische ontwikkeling en dat ten koste gaat van het landschap. Ja. Als je, ik snap heel, want ik ben daar nou mee bezig met een paar documentaires over gas en eigenlijk als metafoor van het landschap. Ja, ja. Dus ik zit aardig in die discussie. Ik snap heel goed dat boeren altijd goed en het landbouw hem goed ontwikkelen willen en die positie houden willen internationaal is. Dat ze misschien wel net oors kennen. Nee. Dus misschien, of dat er een hele ingewikkelde keuzes nodig zijn, maar het gaat helemaal net om het verwijt naar die boer. Het gaat ook helemaal net om het verwijt naar die energiemaatschappij die windmolen bouwen wil. Maar ik zou wel heel graag willen dat, en als het nou via referenda maakt of via hele sterke bestuurders of wat ik maar dat we wel heel goed eens beseffen wat de gevolgen zijn van die keuzes. Ja, want wat zijn de acties die het neemt worden in zijn boek van wat je dan eraan kennen of wat voor keuzes had je steen? Want ik heb me er te min niet verdiepen. Ja. Nou, Jantien de Boer die is groot in dat landschapspijnboek. In elk geval vind ik heel goed hoe dat werkt. Dus dat boeren net oors kennen en dat boeren ik heel erg wel met het landschap bezig ben en daarin stingen. Dat vind ik het hele knappe van het boek. Zij zit net maar een soort van randstadbril van nou, we moeten allemaal biologische melk drinken en dan is het probleem opgelost. Nee. Dus zij zet heel goed in elkaar hoe complex het is. Ja. En dat is hetzelfde, mooi leefde verbisten en ja, dat zoek ik wel van dichtbij. Ja. Maar ja, ik ben altijd dan wat te praktisch is, maar het is, voorbij de analyse is altijd zo'n... Ja, en waar ligt de oplossing? Of wat kun je dan als burger of wat kun je dan... Ja. Ik had dat wat ik net. Is dat elke burgermeester net zijn eigen industrieterreintje op elke shittige gemeente zetten? Daar ergens laat hij wel, denk ik. Ja. Ik ga kwartelijk mooi
een bioloog erin, en maar meerdere trouwens. Maar ik meer en meer mensen die hun daarmee bezig houden, die zeggen van je moet er eigenlijk gewoon echt heel hard naar een hele hudde tweedeling daar. Dus accepteer maar dat een pad van dat longenskip gewoon verlengd wordt en dat wordt een soort van productielongen, van longenbouw of misschien ook met wiemoen en alles erop. Maak dat maar industrieel. En hou de rest vrij voor landschapsbehoud of landschapsontwikkeling. Ja. Want bij meer en meer mensen die zeggen van het is eigenlijk net het wan om die twee nog maar met elkaar te combineren. Want uiteindelijk gaat het dan ook over insecten die net meer op mono-gasvelden te plakken. En die skriers die haal je net terug wat bermrand, intershades en mooie dingen. Dus geef maar echt naar een hele harde tweedeling daar. En reserveer maar een aantal delen van de provincie of van het Longen voor zeg maar hele harde landbouw of industriële kant ervan. En hou de rest vrij voor landschapsontwikkeling. En ik weet net wat dat antwoord is, maar dat klinkt mij wel misschien haast het meest plausibel in de eer. Maar dan moet dat ik regionaal... landelijk heb ik denk wat te vieren, maar regionaal geregeld worden. Ja. Wils al die verantwoordelijkheden weer heel lokaal. Maar probeer maar eens om te wijzen welk stuk longen dan dat wordt en welk stuk longen dan dat wordt. Kop of munt. Daar ben je weer niks bij. Nou die discussie. Dit gaat naar volle raden natuurlijk. Ja. Nou ja, altijd. Ik lees in elk geval dat de vraag naar biologische producten. Ik heb vorige week een congres met de Nederlandse Zuivelorganisatie. Ja. Wat aan het dwarsen is en biologisch. Nou, daar kwamen ze zelfs in al je ingewikkelde onderzoeken van hunzelf. Ik net achter. Maar als je dan ziet, dan de stiepen is maar, die boeren die dat vogeltje loon en dan zoals je dat dan doen. Dat er meer stiepen in gaat. Of dat je ziet, we vinden dat als maatschappij van belang, dus dat mooi meer yield, meer yield in. En want dat weet ik een heel soort zo en ik op foodlog, dat dik firma's groter een heel soort door. Yeah. Dat je saneren moet in een subel. Ja. Want hoe die bedrogen, daarvan leven maken is best een regelput. Ja. En elke keer werk van, hoeveel centen wordt er voor jong. Ja. Dan denk ik, je moet perspectief schetsen. De meesten maak je geen keuzes op sentiment of op nijsberichten. Maar dat er volle meer, dat bestuurders en beleidsmakers volle meer scenario's schreeuwen moeten. Ja. Want waar maak je ja op zitten, als het alleen maar bij discussie blijft. Wat bedoel je met die lijst? Nou, als je net als organisaties en als oerhiet, als je net schetsen kennen wat het heen gaat. Ja. Dus we hadden dit scenario, we blijven bij dit scenario. Ja. Wat ga je dan onder de streep of waar kun je als boer van kiezen? Ja. Misschien gebeurt dat wel en krijg ik dat te min mooi, maar ik heb wel eens het idee van er wordt nooit eens even uit de doeken die van we kunnen maar elkaar wat kant geven uit. Dus heel soort van die discussie doen en prachtige theatervoorstellingen. Ja. En wat ben je zo bewust van. We zijn lekker met die skriers bezig. Oh ja, nou ik maak de eerste jongenskuier in Kwaamwiet. Hoe heet het? Wie jullie ook medisch dat ik daar krijg weer. Maar dat ik voor het eerst heel dicht bij de liep zeg. Ja. Dat we ik je giet het hoor ik. Ja. Maar mijn sentiment over die vogel is mooi, maar de economische gevolgen of dat er oogsten rispingen in Afrika mislukken omdat het hier dat had impact. Ja. Dus ik vind dat mijn sentiment over die vogel hoeft net liedend te wezen. Nee. Die zijn heel peteer. Alleen nog wat je zeuren naar al die impact die het had. Ja, dan wordt het mij nou al die mooie weerkomsten en jong. Ja. En ik geloof, Montejoen is de rest aan discussie over landschapspijn. Ja. Ik word dan graag meer naar een werkprogramma van wat voor scenario's hij het dan? Binnen landen die dat al hebben Vind je net dat bloed hoor wat hing je in de scorgen? Ja, maar
komt volgens mij door een paar dingen. Ten eerste omdat we eigenlijk de materie nog net goed kennen. Nee. Nou, dus eigenlijk ben we nog maar krek begonnen om er heel serieus over corona te denken. Wat zijn hier nou Steun Spiers, maar geweldig toch? Ja, maar eigenlijk ben we natuurlijk nog maar een hier als 3 of 4 zitten we echt vol in die discussie. Ja. En Koning van de Grijden is een hier of 3 of zo denk ik echt actief. Ja. Wat ik trouwens een van de mooie projecten vind van Culturele Haatstad. Ja. Want daar schuurt het en daar ben je echt waande mijn issue. Ja. Dus dat vind ik wel echt een compliment. Maar Koning van de Grijden had net een hele grote rol meer in Culturele Haatstad. Nou goed, maar ik wil het dan... kind toch? Wees Iepen. Nee, maar ik wil net nee, wat moet ik zeggen? Dat lijkt mij even van het onderwerp af. Het is net dat ik net zeggen wil, maar dat lijkt mij wat van het onderwerp af. Want ik wil eigenlijk zeggen dat Koning van de Grijden is zo'n, vind ik eigenlijk een fantastische manier om dat nationaal bewust van de mensen wat er aan de hoorn is, zonder te verwieten. En echt nog te proberen machinaal eigenlijk als een soort coöperatieoplossingen te zoeken. Ja. Fantastisch. Ja. Maar eigenlijk ben ik nog maar een strijfjaar of 4 bezig. Ja. En misschien nog maar 1 of 2 hier echt voor het publiek meer bekend. Ja. Ja. En wetenschappers. Want waarom wordt ook net live uitgestuurd op televisie, zo'n debat? Ik zou dat wel willen. Dat is Jim verrekte taak, zeg ik maar even. Ja. En dan maar wat minder hier. Nee, maar dat vind ik wel. Als je zegt in dat project hoe essentieel en hoe urgent dat het al hier is, dan denk ik dat is de onderstream van het nijs. Ja. Dat is wat mensen door haar of wat zo in zitten. Ja. Van mij pad op Facebook live of nog iets, maar let dat dan zien. Ja. En waarom moet ik nou je prietpraatje wat geen nice is. Ja. Nou ja, flauw, maar het hele simpele antwoord zou wijzen omdat misschien maar 4% van de mensen het opbrengen kunnen om oren naar zoiets te harken. Nou ja, of de maakt een compilatie of je maakt er besteden de langere de titel als een relatief nice item, mooi voice-over. Maar je brengt in kaart hoe die mensen. Maar vind je dat wij als media in Friesland dat er minder Jantien de Boer is natuurlijk mooi haar autokranten. Als geen ander had hij dit onderwerp mooi op agenda gezet. Ja. En daarom vind ik de Leeuwarden kranten bij tijden gewoon zaken net ingrepen genoeg. Maar dit vind ik een compliment waardig. Ja, absoluut. Ja. En vind ik dus dat meer in radio en televisie komen maakt. Ja. Maar wij zitten er nou ook al een kwartier live voor te praten. Alleen wij hadden de oplossing nog net. Vies net? Ja, ik vind dat ook. Ik vind in zijn algemeenheid dat media, en net alleen Omroep Friesland, maar ook kranten, zeker dit tijdsbestek waar we in zitten, meer voorop rennen in het maatschappelijk debat. Meer de katalysator wezen in en landschapspijnen bij Leeuwarden is daar een goed voorbeeld van, hoe dat dus ken en wat. En je mag ik van die debatjoen bij de Leeuwarden toch niet wel presenteren. De publieks, de publieks, hoe heet dat? De publieksacademie of zo? Ja, publieksacademie, ja. Dat vind ik een goed voorbeeld van hoe je als medium katalysator wezen kennen in maatschappelijk belangrijk en maatschappelijk debat. Ik vind in die zin de NDC vaak echt goed. Ja. En een weekendkranten die ik echt graag lees. Ja. Ik lees helemaal niet graag kranten, dus dat zei ik wat. Maar die serie die ziet me vol. Ja. Over eenzaamheid, over suïcide. Ja. Ja, echt. Nou ja, dat vind ik een compliment waardig. En zelfs giet het erbij. Roelof aan tafel, ik greep wel eens oor of pakte ik wel eens onderwerpen. Maar dat vind je oppervlakkig? Ja. Ja, en ik denk dat je vers zit aan het format. Het programma door het 12 minuten, weet ik niet hoe lang, maar denk ik. Ja, dan en er zitten echt reportages die ik denk, knap om iemand te vinden te kennen die ik eens een keer over seksverslaving. Ik denk, nou, knap bij elkaar produceert. Ik bedoel, je weet hoeveel werk dat is. Ja. Maar de tijd nemen om ik als nieuwsredactie 1 keer in de week bij elkaar te zitten van wat houdt is dwaande. Ja. Ja, dat is. En dan bleef ik relevant. Ja. Had je die drang om in Friesland
of buiten Friesland mag ik dat net eens voluit. Zo'n soort rol op die te nemen? Dat is midden in dat spectrum. Ja. Nou, maar door verdeelt die aandacht wel over BNR en congressen en wat televisiedingetjes. Hoe heet het? Bij BNR presenteer ik 2 dagen in de week. Nou, die 3 dagen de tijd om congressen te doen. En toen wie de vraag had ik 4 dagen werkje voor. Nou, dat wie iedereen altijd landelijk presenteren op de radio. En dat ging ik wel mooi steeds maar. Ja. En meestal weer positief. En wie nog genoeg om wel on te scherpjen. Maar toen dacht ik, het eerste jaar zijn. Dat wie het ego. Ik dacht, nou, schitterend. Landelijk en mooi. Ja. En toen heb ik na een week nee zijn. Want ik zei, de wereld beschouw je vanuit zijn studio. Mm-hmm. En dat zie ik wel bij collega's bij BNR. Mm-hmm. Er zitten genoeg belezen types bij, maar je weet er net echt wat er speelt. Dat je kon zelden espresso drinken bij restaurant Dauphine en je leest de kranten. Ja. En je door met die kennis je interviews. Ja. En je zult nooit bij een congres of minima in Ljouwert dat er eens stiet te janken omdat diegene straft is, omdat hij vrijwilligerswerk die je, bij wijze van spreken. Het beleid van Eckhart is heel goed, maar het is een voorbeeld. Ja. Dan krijg je echt de wereld net mooi. Dus ik heb bewust na een week zijn, ik doe het net. En dat is ik word de reden waarom had ik vaar ontnota bij Noordzet, dat ondernemerskanaal. Ja. Die werk is altijd betellen. Je komt ergens en je doet iets. En bij Noordzet doe ik vergees. Want ik wil graag, en dat doe ik 1 keer in de maand, op vreed, dat is te doen. Ik wil graag die mooie verhaaltjes laten van ondernemers. Maar dat is een commercieel bedrijf wat ondernemers in de spotlight zetten wil. En juist dat benadert zo als idealist en dat doet vergees? NDC had de verkeersen om die verhalen van mensen die het zijn, ik doe het toch, of ik een schitterend verhaal van die het als een yield stutsen had in een innovatie om dwars een vleeturen te liggen. Nou, vind ik dat, denk ik nou, dan druk ik net op je begrutting, dan vind ik dat wel mooi om Sascha te litten. Omdat ik vind dat die verhalen wel verteld worden, maat, hè. Dus ik denk, nou, dat moet mede mogelijk gemaakt door Marijke Roskamp. Hebben die man ik op televisie zien? Ja. Want het grutske en het ondernemen en in Green zit er best wel goed in. En Friesland weet het ik wel beter. En Friese onderneming van het jaar is echt te gek om uit te zien hoe het bedrijf een palletbedrijf of een dwarrenbedrijf in Grauw. Hoe het geweldig innoveert en in één keer de slag weer te pakken. Ja, dat vind ik geweldig. Ja? Ja. Maar die Friese ziekte, dit zijn geweldige ondernemers. Dus dat maar we zelf weten, ja. En bij bijvoorbeeld zijn congres Oejermoede. Daar is hij voor betalen. Nee. Nou, je leidt ze dan Voorburglijst naar Wol. Bijvoorbeeld de stichting. Nee, maar ik maak je er een flauwe grap van. Maar ik wil eerst nog even weten. Ik vind het zo wonderlijk dat zo en ik bedoel het net als vies woord, maar een bij uitstek commerciële activiteit, dat is die der vergees. Omdat ik soms iets doen wil, omdat ik het belangrijk vind dat verteld wordt. En dat het krijg een ronk in, omdat ik daar net... Ja, een moeske. Kijk dan. Het zokje thuis komt, dan spring je op een bank. Het is mooi was dat er nog een band mooi naartoe, ja. Maar het gaat mij net, is het een commercieel bedrijf of net, maar denk ik nou, dit mij dan net op die begrutting altijd mooie ronk in en ik vreeg je daar niks voor. Want dat ik er wel wat voor vreeg je, is het dat commerciële tarief. Dus dan verziek je de markt en dan zeggen ze, oh, maar die presentator is vol de Nee, maar wacht even, dan beweegt hij daar op dat moment in een 100% ondernemersvrouw. Zit maar in 100% commerciële vrouw, die gaat niks maar subsidies. Nee, maar dan verziek je toch de markt terug de vergees inzetten te gaan. Ik ben hem lood op. Van, ik doe dit omdat ik NDC leuk vind, maar het uitvind dat ze naar je concepten ontwikkelen en in die ondernemers in de spotlight zetten. En Geen de Waai komt er heus wel weer eens een congres uit, dus prima. Ja. Maar ik vind het echt oprecht mooi dat die ondernemers er binnen. Ja. Dus dan kies ik ervoor om dat
vergeest het dan. Ja. Onnota, want er komt haast een baby en dan wordt vreed toch een orendooi. Ja. Dus, maar bijvoorbeeld bij zijn congres op Jermoorden, Ja. daar weer een voorbeeld van Stichting Kunst van het Rondkomen. Ja. En dan moest hij indenken dat mensen die in de bijstand zitten, Mhm. die het echt elke dag stressen, die denken, hoe komt het morgen, hoe komt het... Dat die orenmeesken helpen om de administratie en de schulden op waarde te brengen. Ja. Nou, daar kijk ik echt erin van die negen krijgen. Dat die Ja. mensen die energie nog vinden, Ja. dat vind ik grut. Of grut. Ja. Dus dan maak ik mijn gage, dat klinkt maar. Nou, die stichting oer, omdat die heeft mij zo rek op die midden. Ik denk ja, en zij kan de telefoonkaarten van keepje zodat ze de belastingdienst bellen kunnen voor die oren mensen, weet je toch? Dus ja, ik beziek je wel om zulke dingen, of een beginnende freelancer die te kennen in de catering. Nou, hartstikke leuk en het worden ze met busstikken. Nou, je weet hoe dreig had je het zelf gewoon in het begin als freelancer. Nou, sinds ik had die bus nou betalen, kist ook weer verder. Ja. Want oorlog alles sperkt ze bij vast en Ja. dus ja, dat vind ik, ja, dat wat je dier al, ik kan net een brood verroeren, maar je kan lietse dingetjes in ieder geval wel dwaan. En de overeenkomst tussen die beginnende ondernemer en die bijstandspersoon die Ja. die oren uit de schulden probeert te helpen. En het innoverende grote bedrijf wordt mooi al jaar nieuwe technieken bezig is. De overeenkomst zit in de verdijen, het respect voor mensen Ja. die het hunzelf proberen te redden. Ja. Nou, en Zelfstandig wijzen willen en de brood beter maakt je willen. Ja. De man die de glas sprut, die zei ja, we hebben op een gegeven moment €20 op de bank. En nou had Vlinger toen erop kocht om te zien dat die verbrandingsmotor ik oors kon. Ja. Ik zeg, god, die vrouw het wel geduld. Maar dat, jeetje, wat een lef is dat. Ja. Wanneer heeft ook wat lef, zo'n bak lef een shell om iets goeds te doen. Ja. Ik kan mezelf net bedenken. Nee, ik niet. Dus, ja. Maar dan neemt ze twee verschillende dingen. Het respect voor dat ze hun zelfstandig proberen te redden. En het iets bijdragen aan vrouw. Nou, vooral dat. Ja, want die startende ondernemer had ik een dream. Of die denkt, nou, ik wil iets innovatiefs in de duurzame energie. Laatst een gameontwikkelaar uit Drenthe, uit Emmen. Die toch heel jong miljonair was omdat er bepaalde games ontwikkelen. Ja, kist die een vaststelling van maatje, maar. En nou ja, die interview in die vent heb ik nog hield, dat zei ik zelf. Maar die dealt in dat peteer, het zit nou, Jood krijgt online, dus ik leer het even zien, Walter. Die jongen vertelt open en eerlijk in dat peteer dat zijn relatie stranden is omdat hij te hard werken had. En dat hem dat nooit meer opkomen zou en dat die mensen er ik vaar waskaartje wil van de echte rijkdom is in de zin. En ik had ervan geleerd. Dat vind ik machtig. En dat die mensen hun zo iepen je en ja, het goeie doen willen. Nou, en dat ik dat faciliteren kan in een interview, ja, dat is wel mooi. Ja. En dat ik dan morgen bij EY een mediatraining jou vraag ik daar weer de goede prijs voor. En is dat ik mooi of is dat dan heel zinnig? Nee, dat is ik mooi. Nee, dat is prachtig. ik vrees het hoor. Want het is natuurlijk een flauwe vraag. Nee, maar wat door luistert. Door verdeelt die aandacht tussen dit soort congressen. BNR-werk, journalist wezen, presentatrice bij BNR ben ik dus stoppen. Ben je helemaal op hol? Ja. Oh, sorry. Ik presenteer nog wel podcasten vanaf december, Ja. dus daar gaan we daarmee aan de slag. Mooie innovaties in wetter. Daar ben ik nog station voice. Ja. Dus jij is mij heel oedereun. Bas van Werven. Ik had zo heel erg belangrijk. Vind ik heel raar klinken. Maar dit Pace the Bills, ja, dat is wel je. Ik denk net van wauw, nou wat een geweldige stem. Maar ja, zij vinden. Nee, maar wel uit in focus. Dat hebben we ook net. Waar luidt. Wat was laten worden? Ja, dat is een goeie man. En naast. Ja. Dat? Nou, dat is wel de vraag. Want ik hier altijd een plan. En ja, radio vind ik nog steeds het mooiste wat er is. Maar bij BNR wie dat er behind. En
te eenzijdig, dus dat ding moest stoppen. Wat wel echt een lastige beslissing weer, maar dat paard wist het vanzelf. Dus toen wie ik even die man daarna van, wat wil ik nou laten gebeuren, zeg maar. Maar nou is dat zo dat je mensen, dat je organisaties, initiatieven, als je die wat hoger opbrengen kunnen, of je kunnen zien die jonge jongens zeggen, goh, als je die presentatie volgende keer net iets, dan heb je de hele zaal te pakken. Of bij die stichting Kunst van het Rondkomen, nou, jouw die een setje. Of een communicatieklus bij de Floriade. Oude naar BNR. Dat weer een beetje de omschakeling. Eigenlijk is het de hele tijd te verzwaardigen dat je ergens een mooi werkje kennen. Dat iets beter wordt, scherper wordt. Dat is dan al prima eigenlijk. Is het genoeg? Die rol? Voor mij? Van nou wel. Nee, ja, van letter? Dat weet ik net, want ik leef bij Dai. Oké. Ja, dat is... Nee, dat denk ik net door Nou, ik denk zo net, want ik had het idee dat zo heel erg al je verschillende dingen doet. Dat is om een reden. Je moet altijd een plan B hebben. Dat is wel het mantra, want... Ja? Ja. Waarom? Nou, ik ga gewoon van dichtbij wat er gebeurt als je man samen gaat en je zelf geen inkomsten. Wat er dan gebeuren kan. Of hoe het is om in de bijstand te zitten. Of... Dan was je bij een ongeluk zelf redden kennen. Ja. Dus dat is wel handig. En als je een plan B hebt, wil je nooit afhankelijk van de mensen van plan A. Dus ik wil nooit iets eerst bij BNR, want dan wie ik afhankelijk van als George Freulich mij wel goed genoeg vond. Ja. Of wat die Marine Holle hier mijn programmering. Ja. En het is vaak zo dat mensen, dat haast toch zelf ik, daar haast meer in die mars als interview voor de televisie. Dat is een heel soort. Ja, waarom zie je jezelf behinden? Als dan je doel is, maar als dat dan je doel maar helder is. Nou ja, maar voor mij is die doel nog net helder. Dus schets mij dat. Nou, het doel is om mensen verder te brengen. Is dat het doel? Ja. Is dat een rol in het leven? Horen mensen verder brengen? Ja. Ik zou net iets hoors bedenken kennen. Nee, maar ik denk dat het toch mooi, want ik heb wel zijn, nou, ik wil in ieder geval tot de top 3 dagvoorzitters horen, hè? Dat is een beetje. Ja. Maar ik ga net. Is nou? Ik weet dat net. Wat voor plek is nou? Zit al in de top 10? Ja, dat hoor ik wat te zeggen. Ja? Dat landelijk houden we door, hè? Ja. De meest geboekte dagvoorzitter bij dat boekingsbureau waar ik dan zit. Ja, dat vond ik heel leuk. Want daar hebben heel soort mensen toch, die vrouw had wat tattenjekje in de wat we doen. Dat is. Of die helpt het iets naar een hoger niveau. Dus ja, dat is wel fijn. Maar dat is ook omdat je dan weet dat er zeker iets zit in dat werk en dat je het goed doet. Dus een soort, nou, goed bezig. Zo. Maar ik heb Nee, maar ik ben ontzwabbering, hè? Dus misschien... Wat was... Ik wilde na je politicus weer... Nee, dat best aan één kant was je onafhankelijk en zelfstandig wezen. De hele leven zit in teken daarvan. En aan de andere kant was alleen maar met oren mensen bezig wezen. Was oren mensen helpen, vooruit helpen. Dus daar zit een paradox in die ik nog net helemaal helder heb. Ik zie ze eigenwijzer dat ik vind dat er in een heel soort zaken dingen beter kunnen. Ja. En dat het dan wel leuk is als ik mij denken kan. Ja, maar oké, als intermediair, als dagvoorzitter of als journalist is het natuurlijk een beetje vrijblijvend. Want je probeert een discussie een beetje te kanaliseren of misschien een beetje op het podium te gaan. En vervolgens een beetje voort. Dus als je echt mooi helpen wordt, dan mag je in een directie zitten in of beleidsmaker worden, ambtenaar worden. Ja, precies. Of wat ik maar, dan mag je dwaan en nou blijft het altijd intermediair. Ja, maar dat is, ik vind de variatie vind ik dan wel fijn. En ergens 5 dagen in een week hetzelfde kantoor in een uitrennen. Maar een lange adem, daar ben ik gewoon net zo geschikt voor. Dus Mike van jezelf weet. Ik ga oralier wie ik hoofdcommunicatie bij de Floriade. Moest zelf ik heel een soort om zien, want de meeste mensen hadden dan voor jou hier van de Squallenwest. En nou ja, ik kwam daar onderslag in het team van de PM's. Dus ja, dan ben je ook gauw hoofdcommunicatie. Want door verregelt de gemeente wie is het hoofdcommunicatie. Nou ja, dat ben ik. En wie is je op social media? Ja, ik ook. Ja, wil je koffie? Dat zet ik ook. Ja. Ja. Dus,
Maar dat vind ik een kunst van meesken. Ik ga er overal in zitten. En ik deed het naast mijn eigen bedrijf. En dat wie best pittig. Want het was er sowieso 30 uur in steken om er een soort constante factor in te werken. Ja. Maar ik viel me net erop om dan te zeggen, nou, ik gooi mijn dagvoorzitterschap aan de kant. Werd ik echt energie uithalen en werd ik wel op dat moment het verschil met ze kind. Omdat te zeggen, nou jongens, ik heb 4 dagen mijn contract en vaste vakantiedagen. Dat vind ik verschrikkelijk. Misschien komt er een moment dat ik dat leuk vind, maar nou net. Ik zie hier een voorbeeld niet hoe de impact. Ik heb dan LinkedIn. Ja. En dat heb ik omdat mensen daarop zorgen en dat denken is goed of weet ik heb haar inzet. En dan vraag ik wel eens mensen van, was een recensie achterlaten? Of is het voor mensen misschien net zo duidelijk wat ik dolg of weet. En dat heb ik vrij gewoon een art manager bij Eneco. En daar kwam ik onder het mom van een mediatraining. En die wie jij er eens een keer bij u op de radio was en dat wie heel dan net goed ging. Ja. Dus door jouw slechte interviews op de radio, of door neem slechte interviews op de radio en vervolgens zei ze, ik geef ook mediatrainingen. Nee, dit wie mijn collega, dit wie mijn debat. En dat doe je dan maar op gevoel, want ik heb geen, hoe heet het? Nou ja, School of Life voor die maar geen opleiding of zo. Dus dan kom je daar bij die manager en dan ga je eens in gesprek. Goh, hoe ging dat interview dan? En je ziet gewoon aan het gezicht van die persoon dat hij een heel, Brigitte kan op een heel zwaar leven. Maar dan ik echt, sinds maar. Dus net getormenteerd, sinds maar. Je viel gewoon. Dus ik denk, ik ken je nou meer redelau sterker over hoe je zin kiezen kennen, wat voor taal dat je broeken kennen, hoe je stem. Maar ik denk dat is helemaal net het euvel. Die vrouw hier had gewoon een groot issue. Ja. Die is heel onzeker. Ja. Dus ik zei misschien, als het net antwoordje was, is het ik best. Maar ik zei, wat sleept er al hier mooi? Wat voor verdriet is er al hier? Nou, daar kwam een hele put ging der iepen, wat ik heel eerlijk vond. En de heet aan hoor, en dat lucht die vrouw wel op, want die is wend om heel geharnast in die mannenwereld. En dit gebeurt ik mijn man meer, dus het is net alleen een vrouw. Maar ik zei, wat als we nou iets vaststellen, en dat valt ik maar in mij, nou weet ik. Ik zei, als die nou vaststelt dat die hele zwiere rugzak, dat die in een auto steen bloot, als je dit kantoor binnenrinst. Ja. En dan heeft hij liet leuke tasken mooi, maar de kennis die je had op dit vakgebied, dat was toch wel bevredigen. Ja. Die hele rugzak kist er wel litten. Ja. En die schouder ging naar beneden. En dat is wie 2 lieden of zo. En die vrouw die schreeuwde dus, ik denk dat ik vreeg haar is als ze iets de ze wil. Nou, die schreeuwde er een recensie. Van nou, ik vind het nu leuk om bevraagd te worden. En elke keer als ik ergens kom, hou ik de tips in mijn hoofd. En ik denk, jeetje, weet je wel? Ja, dat vind ik dan. En dan kun je zeggen, het is maar een momentopname. Maar als ik dan waarom lees van die vrouw van... ik moet er gewoon wezen. En mijn Franse accent, ik vind dat een vrouw van de wereld. Hè? Dus vaak dat omdenken ik in. Ja, ze zei, ik kan zo boos worden. Nou, ik zeg gelukkig maar, want dan denk ik, er zit hier bij een energiemaatschappij die het onhard geeft. Ja. Dus het is al net zo oppervlakkig, zeg maar. Nee, maar dat... Nee, maar het had wel iets hulpverlenerigs. Ja. Eeuw. Nee. Maar tegelijkertijd was het... Nee, eigenlijk is mijn vraag van was het net meer invloed op het grote spectrum haar. Wat als die dag... Wacht even, valt mijn microfoon naar beneden? Een ogenblikje. Ja. Helemaal in dat borsthaar verwikkeld. Ik zal maar even weer omplakken. Anders komt Martin hier aan zo wel, maar even zien of ik dat zelf redden kan. Pak ik een koekje in de tussen? Ja, maar dat valt zo aan het flauw natuurlijk. De kaas is misselijk. Oh. Is het misselijk of is het flauw dus dan was het krijgt? Nee, het soort misselijk. Ja. Oké. En als drinken nou was, dan pak ik maar gewoon, hè? Ja.
Nou, ik hoop dat dit zo een beetje doet. God, wat wil ik nog zeggen? Als je die verste dagpresentator bij BNR worden geweest. Ik zeg het BNR, maar dat komt van BNN. Ja, dat weet ik. Daar zit een verwarring, denk ik, bij mij even. Maar dan had je meer invloed op het gesprek van de dag landelijk. Als je fulltime bij de Floriade zit geweest, had je meer invloed op dat geweldige project 2022. Ja. Als je fulltime in Friesland in de culturele haardstad zit, eerst al op een andere manier, kun je volle meer invloed krijgen op die maatschappelijke discussies hier over immuun, over de liepen die hij ook aan het had gaan. Dus als je die focust, wordt die een rol wel groter en invloed groter. En door verspreidt het over zoveel aspecten, dat je uiteindelijk genoegen neemt met een soort van, nou, ik ben blij voor die ene vrouw, of ik ben blij met dat ene momentje. Ja. Maar doe je diezelfde net te kwad mee. Mezelf? Omdat het meer invloed hakken is. Een Nou, grotere rol spelen is in het grote spectrum. Maar dan was ik interesse in het grote spectrum, net alleen in de persoon. Ja, maar dan is het eigenlijk de vraag, was het een grote zuurstok of was het een poeder met snoepjes? Ja. Ja. Ja, en dan was het poeder met snoepjes. Ja. En waarom? Mist die zuurstok net dan? Nou, ik denk dat het oren eigenschappen vreegt. Ik vind bijvoorbeeld, ja, ik kom terug Janne Wietske en de Vries bij de Floriade. Ik vind het knap hoe zij maar een hele lange adem en een geduldige houding en dan nog genoeg energie dingen van me krijgt. Ja. Ik ben echt ongeduldig. Mooi, slome meesken, maar domme meesken. En ik vind mezelf net leuk als ik daar een mening over ga. Dus ik heb wel eens denken, allemachtig. We zitten het verstaan, hè? Ja. En omdat ik zo open en eerlijk ben, en misschien ook wat ouder word, dat ik wat geduldig word, maar dan gaat het mij net goed genoeg. En dan is dat ongeduld, en ik een beetje dat vrijpostige en dat alles sissen kennen, is in die poeder maar snoepjes had het meer functie, want net alle dagvoorzitters doen dat op die wijze. Dus we hier in Joert bijvoorbeeld doen het over leven lang leren. Maar sorry dat ik je onderbreek, snijdt jezelf dan net maar in de vingers dan? Dat weet ik Dat niet. is dus in de grotere processen, die het heel interessant vindt als maatschappelijk fenomeen, Ja. daar ster dus nooit die rol in krijgt, omdat die lange focus net vasthouden is. Of dat geduld net haast. Nou, ik denk, want ik heb bij de Floriade, ik hier die functie achter mijn naam staan, hoofdcommunicatie. Nou, dat vond ik best leuk, want ja, je zwemmen ergens in en je zit je oren bij. Ja. Maar dan zou het, denk ik, te volgen over die functie en dat je zegt, nee, dat ben je ook. Maar dan maak je dus, hij eigenlijk soms volle. Nou, laat ik het ook zeggen, ik verneem soms aan mensen die in die lange trajecten zitten, dat die net met de puff hebben, of de energie, om erin terug te breken. En dat ik dan als een soort break-easer of om bloed op dingen te benemen, dat even omknikken kan, of benemen kan. Ja, vind dat een leukere, het is eigenlijk meer dankbaar werk. Als de meesten dat ik een groot respect voor heb, van meesten met een lange adem. Of meesten, ik ben lid van de PvdA. En dat is ook heerlijk, omdat als je journalist al bent, dat je er moest zitten kennen. Maar reedsleden, jongen, pakken dik papier. Ja. Dat die zo lang daarmee dwaan wezen kunnen. Of in commissies zitten, jongens let en maar ze betieft aan het werk. Ja, dat vind ik echt knap. Dus misschien komt dat nog eens dat ik denk, nou bijvoorbeeld die arbeidsmarkt en jermoeden vind ik wel erg en zwaar. Maar dat geef wel, ik vind heel veel dingen meer eens keren. Maar je kunt echt wel, nou laat ik het zeggen, maar die microfoon kun je heel veel mensen dwingen ter uitspraken die het letter best
die begint binnen. Ja. Je wordt in Scheveningen, ging het dan dus over een leven lang leren. Ja. Nou, dat weet al je niet, hè. Dus ik je de stelling formuleert, in Zuid-Holland is een leven lang leren vooral een leven lang leuteren. Want er wordt een heel soort over praat. Ja. Dus juist al even initieel van, nou... en dan vreeg ik krek zo lang terug. Want ik denk, ja, we hebben hier al vergeten 4 jaar hoor. Waarom komt er dan geen plan? En dan liet ik de deputeren of Marja van Bijsterveld, die is nou wagenmaster in Delft. Ja. Die liet ik daar dan eindelijk lood op zitten dat ze in dat economic board Ja. human capital opnemen. Dus hoe je me meest genoemd gaan, hoe het meest mooi niveau 1 2 toch die set krijgen. Ja. En zij hier wel eens een sessie in snits met het onderwijs. Ja. Dat die, als je gewoon zo lang trots-serie echt, nou ja, het op het vervelende ouw of op gewoon vasthoudend, dat die kwans is, ja, we maken ons onderwijs onbod toegankelijker maken. Van meestal mooi liedsenbeurs, maar we die online courses altijd aan je. Dat ben wel. Nou ja, het zit ik al. We gaan niet naar huis voordat we inzicht op een actiepunt rijker zijn. Ja, daardoor kwam ik nou voor interview te steken dat dat gebeurt. Dus er gebeurt meer als ik daar in de sale ben. Dat vind ik echt leuk. Als dat zo gebeurt. Of wat je nou hier zegt, hé, we hadden het over dat experiment. En dat is nu gedaan. Ik denk, ja, ik geloof net dat ik het leuker krijg in als dat. Nee? En ook het er mee ophoren. Hij zei, horen daar is een hele saai dag voor zitten die het net doet. Dus ja, wat zoals met daar wensje dan? Wat zit er haast in? Die van Marijke markeert wat aan. Anders moet misschien Martin even komen. Maar die van mij die hangt er ook lauzie bij. Dan gaan wij samen even een plakje ziekje. Want we zitten al heel lang op dezelfde plak. Ik viel me wel heel... Heel zen. We zitten hier een beetje in een... ik had van de weekend een zenmeester. Dus ik kan er vast een beetje onwennen. Jeetje, ja dan. Die stik... Dat is ik mooi kleren, hoe zeggen. Ja. Komt eraan hoor. Ja. Mediteert wilde zo net. Ik probeer dat sinds kwart. Maar dat komt echt omdat deze gast komt. Ja. Dus ik ben meer... Ik vind het sowieso interessant. Het impact, hè? En ik ben me daar wat in gewoon verdiepen. En ik probeer ik te mediteren.
kan wel, ja, maar dan moeten we een ombouwen. Houden we rekening met die totaalcamera. Ja, dus ik ging wel een beetje verstapt staan. Nee, meer koffie. Lekker. Lekker iets erin. Als het vrij groot is, zo'n dingen. Nee. Zullen we dit issue even nu oplossen? Als er één staat, is het goed. Camera 2 gaat even uit. Wil je het even zeggen? Ja, echt weer. Ja, maar daarom zei ik, die camera is live. Hè. Dat klopt. Ja. Ik wil nog snel even een moment opvangen.
10.000 vestjes. Heel goed. Vooruit you might be dealing. Nee. Dit is maar Christ wel heel sneu. Daar had hij je net hoe uitgedacht. Flappy. Ja, Hij hem dus huisdieren. een kat. Niet een kat. Nou, we houden al 15 in discussie over een hoen, maar ik word net. Waar Want ik ga geen hekel aan hoen, maar ik kan hekel aan hoen om mensen. die stjonken. Nee, maar dat getreut maar die beest. En dat het zo'n half kind is. En dat het... Maar dat is maar een kat, ik zei. Nee, maar dan kan hij redden wel. Oh, oké. Dan kan hij redden wel. Je doet er door een keer hier en tegen en jouw brokjes en verder redt hij zich. Maar dat getreut maar een hoen en uitlitten en... dat is mooi. Maar nou, van de week gingen we het dan over. Maar Ariane, we reden hier door het eiland. En als je dan die mensen maar zo'n hoenenkworken achter op Ja, de fiets. ja. Ah, gaat toch op. Dat vind ik echt helemaal niks. Maar die helemaal niet. vrouw denkt er ook over. Die neigt nog wel eens naar dat hij graag een hoen wil. En die zet dan ik schaamteloos de baan in. Want die wil natuurlijk ook al een hoen. Ja, en je hebt draaien, dus dan ga je hem Wat altijd... draai je bent, dus dan steek ik draai in, fjouwer in achter. En dan toch spreek ik mijn veto uit. Ja. Jeetje. Maar het is net heel structureel dat ze altijd permanent een hoen willen. Ja? Maar ik weet zeker dat ik het net wil in elk geval. Dan Dus moet ik... oh ja, appels. Ja, nou ja, Jee. we staan maar zin in haast. Frisse fruitdrank. Suske en Wiske in de frisse fruitdrank. Dat is toch ik of is het bier? Nee, als het nou net onder drankje is, dan ik het ook net. Dus dan, Nou, dat is nou echt een... Dat is nou echt vreemd, vind ik altijd. Hoezo? Nou, hoe heet het? Dan denk ik of de hest zin om drank, of bier. Maar dat is krijg van die mokkels dit maar. Die dan, ik neem naar de wc. Oh, ik geef maar niet mooi. Ik maak pissie dan? Nee. Maar waarom? Maar is het soms dat ik zeg van ik neem geen drank op de stoot dat ik net dorst? Nou, we hest zin hoor. Maak het mij echt serieus net zo vol Oké, uit. nee, Dus ik zit net in mijn zin nou gewoon aan het wetter. En als je zegt van ik zou nou een windje nemen, dan zou ik windje maar niet mooi drinken. Nee, maar ik vind het, en dat klinkt wel heel bla, maar ik vind het toch gewoon het leukste in die zin om mij, dat is gezellig met die iets zorgplicht, doen. om mij te conformeren aan een gast. Ja. En als hij zin had in een biertje, dan had ik zin in, of dan vind ik het echt leuk om een biertje met hem te drinken of met haar. En als hij zin had in een windje, vind ik het leuk om een windje met hem of haar te drinken. En als we wat fris drinken, dan drinken we wat fris together. Ja. Ik hier dat toen... Ik zou het raar vinden, als ik nou onder een wien zit, Ja? ja, dan smaakt die wien mij minder lekker dan wanneer we lekker together onder een wien zitten. Nee, dat is echt zo. Hoe kids ook? Als je bezig bent met de geheim van het leven, dan maken we dit ook uitzichtje. Hoe dat toch kan? Omdat het een sociaal gebeuren is, gezamenlijk eten en drinken. Oh, het is niet een geval van hydrateren, maar het is echt... Nee, dit net. Ja. Nou, sociaal gebeuren en dan een lesje wetter is natuurlijk. Nee, maar wien drinken of bordelie of lekker eten, Ja. dat... Ik ging bijvoorbeeld ook altijd, als wij uit eten gaan, Ja. en je reserveert haast nooit om 7 uur of zo, want dan ben je van die domme tien, dus dan hoor of zo'n 8. En dan eet ik van tevoren altijd een normale warm eten thuis. Want ik ga uit eten voor het samen zijn en voor de gezelligheid. Ja, net op bij een lopend buffet rijkjes per rips. Nee, en ik wil ook net in honger heen, een restaurant, want dan word ik zagrijnig van, nou, shit is een beetje op. Weet je wel? Ik zit dat is inderdaad. Ja, iets in de druk. Dus ik zou het heel leuk vinden om mij daar een windje of een borrel te drinken, maar als dat net doet, wat nou logisch is, dan wil ik dat ik net, want dan vind ik dat net leuk. Dan zit ik in mijn eentje, dat wil niet. This is our life. En, We leren het wel. Nou, Cheerio. vast. Nou, nee, maar ik vind pak het een ook stoel. grappig. Ik hoor het om, want ik drink eens net. Nee, Of net volle. ik net als net zwanger best. Nou, in de simmer vind ik gin tonic Ja. lekker. En ik heb Neem de kersen erbij, want ze zijn meer wat glammig. op vakantie in Italië de Aperol Spritz, of de Spritz Aperol, ik neem het altijd verkeerd om, ontdekt. Ja, Dat is echt heel dat heb lekker. ik nog nooit ontdekt. Is dat lekker? Ja. Wat is het? Nou, het is een soort... Ja, als er wat warmer Oh ja. zit er wordt.
Hop. Ja, ik geloof dat het... Ja, wat is dikke weg van mix? Iets met sinaasappel en champagne en heel soort fruit erin, een soort sangria, maar dan bruisend. En dat vond ik wel echt heel lekker. En dat hebben we dus op weekend in Rome. Ja. Toen wie ik dus al zwanger met ja. Ongans gezopen. Tiramisu, maar rauw hooi. Maar dat vind ik wel een heel lekker drankje. Ja. Maar... Hoe heet het? Rosbief en filet Amerikaan en alles. Nee, dat weet ik net. Maar wel alles eigenlijk... Nou, net rookt. Dat zijn mij gewoon... wel dronken. Ik wist net dat ik zwanger was. Ik zou de hele tijd zien Walter. Ja, ik denk dat ik morgen ongesteld word, maar dat wie dus net zei. Nee. Maar wat ik dan wel grappig vind is, ja, meestal drink ik net mooi en Walter vindt wien heel lekker. Ja. En dan drink even gezellig mee. Dus ik, ja, maar ik drink heel gezellig spaarrood met citroen mee. Maar dat is dan net daar rekent of zo. Dat vind ik dan wel fascinerend. Ja, maar dat is... Mijn vrouw is Jellelien ophouden met drinken. Die drinkt net een drup meer. En dat vind ik heel leuk en knap van haar. En wat zij viel haar daar helemaal goed bij. Ja. En dus, nou, helemaal dikke prima. Maar ik vind het... En daar wil ik haar dan ik weer helemaal net mee opzadelen. Want ik wil net als hij haar de schulden hoeveel. Maar ik vind het minder gezellig drinken dus zonder haar. Dan zit zij onder die wel aan en zit ik in mijn wien. Ja, Maar niet om het peteer. ja, Sprak hij. maar dat peteer, dat het gaat ook in een sfeer van een sociale samenhang met die borrel of dat lekkere hapje een onderdeel van het ritueel is. En ik wil haar daar net mee opzadelen dat zij haar bezweerd vielen, maar dat mijn borrel minder lekker smaakt. Weet je wel? Dat vind ik dan wel een hele ingewikkelde constructie, weet je wel? Dat is wel ingewikkeld denken, vind ik. Ja, maar ja, maar dat vind ik dan ik wel... Ja, is dat ingewikkeld? Ik weet het net. Ik vind dat... Maar de kinderen ik wel weer om light zien. Ik vind het ook wel leuk om te proberen dat soort structuren te snappen. Van, zij is blij dat ze net meer drinkt. Nou, dat vind ik. En ik vind het knap van haar dat ze dat ik zo dacht. En ik vind het leuk dat zij er blij om is en haar er goed bij viel. Ik wil haar op geen enkele manier het gevoel aan dat het voor mij minder leuk is. Maar dan komt ze dus op nou ja, als het door eerlijkheid is haast. Dan vind ik het dus lastig om dat dus heel hard uit te spreken. Ja. Jo, en uiteindelijk, wij kennen elkaar zo goed. We vielen dat er al aan de kanten van elkaar. En we hadden er wel horen. Dus dat is net een groot ding. Maar in wezen is het onder vakant al apart. Dat je dat minder gezellig vindt. Wilst, als je zegt, we zitten maar een glasje drinken. Als je er een oren taal om jou, we zitten gezellig maar een glasje drinken. Nee, maar ik vind net per se dat het toch drank gezelliger wordt. Maar het zit hem in het verschil. Daarom drink ik maar leefde fris als ik fris drink. Ja. Dat vind ik eigenlijk redelijk gezellig als ik jaren een borrel drinken. Maar dat vind ik oors als wanneer je fris en ik een borrel of ik fris en nou een borrel. Jeetje. Want dan wordt die code oors of zo. Ja, Of praat ik nou echt onzin? Als dat net met Walter... Nou ja, dan zou dus hetzelfde. Dat Walter zijn borrel ik oors... Ja, hij vindt dat oors. Ja. Maar, Nou, ik zei eigenlijk precies hetzelfde als wat hij zei. Maar wij maken thuis was de grap dat ik een mannenbrein had en dat hij meer soms een vrouwenbrein had. Want ik zou gewoon denken, als ik zin heb on drank, dan kijk ik drank in. Omdat ik dat lekker vind, omdat ik er zin in heb. Maar dat hele... en dan ik ook, of zo. Wat heel sociaal is. Het is maar wijvig gezeik. Nee hoor, you are very in touch with your feminine side. Nee hoor, nou, ja, ik kan nou wel denken, jeetje, Mina dan net zo moeilijk. Pak die pot bier en... Nee, maar dat doe ik uiteindelijk ik wel. Oh, gelukkig. Ja, zo'n wijf ben ik niet. maar dat is wel een analyse. Maar er, is dus, er zit dus wel een drempeltje tussen. Ja. Een liefdrempeltje tussen. Ja. En dat vind ik wel... nee, dat vind ik niks. Maar eten en drinken, want
zo begon het. Vind ik een mooi ritueel in het samen zijn. Ja. Net alleen een mooie partner, maar überhaupt in mooie collega's uit eten is dat ik krijg ik een orenbon en zo. En dan vind ik het leuk om mij dus om te passen om de sfeer of de omgeving of de setting van dat moment. En dan maakt het mij dus net een drol uit als ik dan op een glaasje water zit of op een hele dure wien of op een Berenburg. Nee. Ik heb het toppunt daarvan, dat je denkt, nou dan klopt het of dan is het... dat wie toen mijn stiefheid verstaan weer en ik wie 18, dus op zich mocht ik wel drinken. En die hier altijd vreun en die kwamen elke snaai te jong. Ja. Of om een snaai te jong. En die meesten die kwamen en het weer verrekte sneu en het praat weer oors. Mm-hmm. Maar oors weet ik altijd en ik hoop ik wel eens mooi dan, ik drinken van ze. Dus ik heb de eerste keer maar die man, in mijn gedachten, misschien heb ik het met rijken die nog te wakker heb. Ja. Dat ik, dan neem ik wel een pilsje, want dan is het toch in die maar die man een pilsje drinkt. Dus want dan klopt het weer. Maar wils dat die man natuurlijk mijn stiefheid miste. Ik kan het moeilijk houden oer Iorikje. En het beste houdt waar een score of zo. Maar toen dacht ik wel, dan moet ik dat maar... Dat is een raar soort verantwoordelijkheidsgevoel eigenlijk was dat haast. Als ja, dat 18 is toch? Ja, dan vul je dat in. Ja? Maar dus dat die code dan ook net klopt, daar kan ik me zien. Maar in dat geval ga ik me er schuldig om maken. Ja, dan mat dat ik maar. Ja. Maar een ijsko opeten, ik denk wel eens een keer dat mensen zeggen, was het ook een dessert? Dan neem ik in. Maar dat is meer omdat ze denken, wat ben ik toch een ongelofelijke fretzak. Als het oordost, dan is het legaal. Ik ga een hegel om als je mensen vrij van waar zin in dat ze maken natuurlijk doe maar wat. Ja, maar wij gaan nou echt zin in? Ja, nee, dan maar wat zo neemt. Maar eigenlijk ook hetzelfde zeker. Maar als een oordeeltijd vind ik dat wel vervelend. Ja. Want dan moet ik wel nooit denken van oké, wij ga ik nou zelf zin in. En wat denk ik dat die persoon zin in had. En dan kom je in zo'n rare constructie. Sinds maar gewoon bij zin in had, dan pas ik me even aan. Dat kan mensen zien zelf. Maar dat is dan leuk om te proberen te snappen hoe dat werkt. Ja, maar daar ben we dus nog net uit. Nee, maar ik vind het wel grappig. Je wilde eigenlijk toch dat je bij een clubcarrière of iets mamaco doen. En dat het klopt. Of zo, ik weet het niet. Ja. Het is me gewoon een beetje mentaal masseren dat je hetzelfde... Ik heb daar geen verklaring voor. Extreem te ziek, hè? Nee, nou ja, heel uiteindelijk word je misschien, ik weet net of zo dat haast. Ik wil uiteindelijk, ik ben heel graag alleenig. Ik ben vaak alleenig en ik ben graag alleenig. En ik vind het soms ingewikkeld om mijn oren om lang mijn oren om te gaan. Ik vind op Snuitenmaas alleenig ontbijten in bed, maar de krant op iPad, vind ik het fijnst. Ja. En dat mijn stiefzoon er dan is, en Walter weet dat inmiddels, dat is echt een hele, dat heb ik wel verleerd van het eten en mamakoren en drinken. Ja, die op Snuitenmaas, maar je draaien aan de tafel, wil dat ik denk, nou een week lang, ik heb mezelf nog wel lang gehad, maar hou die de bek eens een keer en lees een krant, heb ik het om mezelf. Ja, dat ik me dan heel opprikt bij viel dat het dan leuk wezen moet. Dus ik liever alleen nog ben. Of muziek luisteren. Veel zeker was asociaal dan, als dat denkt? Ik ben heel asociaal. Ja, maar ik weet niet dat het asociaal is. Nee, maar ik vind me direct net zo bezweerd om. Maar ik ben wel asociaal in de zin van dat ik
graag alleenig ben. Ja. En vaak leren we alleenig ben als mijn andere mensen. En dan sluist hij een week op met al je meisjes. Ja, dat vind ik een hel. Ik loop er even naar baby. Maar ik vind het wel moeilijk. Ja? Ja, maar daarom vind ik het ook wel leuk om die uitdaging er zo te Ja. hebben. Jongen woorden bij je wezen. Nou. En zonder even alleenig wezen te kind, dat vind ik best ingewikkeld. En, en daarom op een of andere manier misschien vind ik het dan wel leuk als je dan bij oren binnen, Ja. om dan dat soort dingen inderdaad kloppen, of dat er een soort van ritueel ontstaat. Oh, mijn vriend, ik zit geregeld, ik zit op volleybal, of ik zit bij een volleybalteam. En we gingen geregeld met elkaar de kroeg in en dan moet dat wel kloppen. Ja. En, maar dan ben ik liever alleenig. Nee, maar zo iets is het. Ja. Dus op het moment dat ik met oren ben, Dan wist ik onderdeel van de puzzel. nou dan moet het een meerwaarde hebben. Maar dan ben ik liever alleenig. Ja. En wil een samen zijn een meerwaarde hebben, dan is het goed om met elkaar die borrel te drinken of dat eten zit te doen of wat ik maar. Dan moet je je best doen om een sfeer te creëren Ja. waarin je emotioneel niet zo'n stemming komen dat je tot een goed gesprek komt. Ja. Maar anders dan lees ik liever de krant inderdaad. Ja, wat een hele jongen een beetje dom hoe niks praten, dan blijf ik liever thuis. Ja. Of dan schop ik ze liever erdoor. Dus dan, En ik denk ik wel in als je dan bijvoorbeeld hetzelfde drinken of dezelfde ervaring mooi maakt of op het terras in Rome. Want als je dan iets lekker vindt, dat je dan denkt, oh dat moet die oor ik even hebben, want dan voelt hij precies wat ik viel. Ja. Zoiets. Dat is dat, ja. Want dan had hij precies dezelfde ervaring. Ja, wat natuurlijk altijd zinvalt, hè? Ja. Nou, soms ik net, maar ik denk dat dat het misschien ik wel is. Dus je wilde dan ultiem te wezen en dan wil je uiteindelijk dat de smaak in je mond hetzelfde is, dat je hetzelfde loert, zoiets denk ik. Een soort symbiose. Dat is hetzelfde als de prachtige muziek Juist. die hij ontroert als je in de auto zit. Dan denk ik, god nou, en dan komt het maar thuis en dan was het jarenletten en die oor die soort van, ja, het zal wel, maar doet mij niks. Nee, dat is bij u wel. Die teleurstelling kan heel groot worden. Ja, nou ja, ik heb een soort. Nou, we hebben wel muziek die we beide mooi vinden, maar Walter houdt heel wat van Bach. Ja. En gewoon, sommige muziek van Bach is heel mooi. Alles van Bach is mooi. Ja, nou, we gingen dus lijsten. Ik was heel ziek van de zwangerschap en dat is misselijke. Ja. En toen op een middag dacht ik, of op een morgen of zo, Walter kwam roepen en ik dacht, nou gezellig, ik roep er even bij. Ik viel me eigenlijk weer wat fitter. Van je gevoel pas je haast net meer in die cabine, maar het is natuurlijk net zo. En toen hier hij in de douche hadden we zo'n lekkere speaker, hè, dus een keer mooi de muziek. Zo'n Bluetooth speaker. Ja. En hij hier Bach gewoon. Ja. En ik dacht in het voor van, nou, dat is zijn muziek. En dat accepteer ik, vind ik mooi. Ja. Maar dat rekt mij dan saai op een negatieve wijze. Ik stond haast te janken onder de douche, omdat ik het zokken rotmuziek vond. Ja, ik zie wel eens, ik kom wel eens thuis en dan had hij die muziek. Ik kon zien, welke Duitser is er nu weer dood? Het is altijd, ach du lieve, verschrikkelijk. Maar ja, dan kijk ik dat echt net oorjaren. Wat is er zo vervelend door die muziek? Nou, ja, het resoneert ergens waarschijnlijk in mijn holle heel ellendig. En die teksten ben, weet ik niet vaak hoe de D of hoe. Ja, en dan vind ik het echt jammer. Maar, hè? Drink je hetzelfde, hij hetzelfde. Ja. Denk je, jeetje, nou kan ik net invullen waarom dat hij de muziek zo mooi vindt. Nee. Ik kijk mooi west naar de Matthäus Passion. Ja. Ja, dan ben ik weer eerlijk. Als ik het niks vind, dan ga ik in de pauze, ga ik even ergens zitten. En dat was hij weer? Ja. Ja, maar ik woon op zo'n houten stoel en mijn kuchende meesken en hier die roept naar de koffie en naast die zit een vrouw met een mooi roze pajat. En dan had je die muziek heel lang. Ja. Ja, ik snap wel gewoon stukjes die het wel echt mooi binnen. Maar dan kijk ik het net. Nee, kijk dit uitsteers is maar. Dat vind ik wel jammer. Ja. Maar wist ik waarom was het net uitsteken is? Nee, behalve die vrouw met die roze pjas. Ja, ik bedoel, dus, die sfeer van de
Nee, Dat wil net zitten dat publiek zit. Dus zit ik al een jonge meisje. Dat je in de doelen in Rotterdam gaat en bent al een jonge meisje. Dus, maar dat je per se maar die meisjes om je heen krijgt op dat stuit. Ja. Die muziek jaren matten. Zit ik liever thuis mijn koptelefoon op dat volle intense. Ja. Want dan, ja, ik ben dan heel gevoelig. Dan roek ik hier zien te zwieren af te shave. En dan komt dat heel altijd je holle binnen. Of zo. Maar ik vind echt die muziek dan dreig. Maar nou is het Matthäus Passion is een verhaal. Dus dat draait net alleen nog om de muziek. Maar Bach had natuurlijk ook een heel soort muziekskreun. Dat werd het alleen nog om de muzikale compositie gaat. Ja. En iedereen zei als iets is maar de pure schoonheid in de muziek benadert, is het dat. Ja, en daar heb ik wel stikken van je. En dan denk je ik van, jeetje, er is een meeske in steed. Wat had die man voor boven natuurlijks produceert? Ja. Dus gelukkig ga ik dat dan Maar wel. dat was maar zo dan bij hem. Nou ja, bij gewoon stikken. Maar, nou ja, de lichte kant het nooit. Ja, dan vind ik het toch vaak slepend of ja. Of misschien toch dat er zongt wordt die Duitse taal vaak. Ja, dat komt dan heel hut en moeilijk oor of zo. Dat past net bij de lichtheid van de dag, die Nee. is ziekest. Nee. Maar dat vind ik wel jammer. Dus in de categorie, laten we precies hetzelfde vieren en tinken. Ja. Haast je dan ik, dat je dan best een dag voor het west, of deze week best een week voort. Ja. Dat je dan denkt, jeetje, nou heb ik een vrouw en ik ben zo verweven met haar. En dan wist nou net wat ze het al je tocht had. Nee. Ik vind dat soms wel een heel raar fenomeen vinden. Dat je zo intens met elkaar omgaat. En op andere momenten ben je ja, helemaal los van elkaar. Je kan nooit in elkaar zoals je. Is dat net apart? Ja. En nee. Nee, maar ik vind het. Wij zijn al heel lang bij elkaar. En dan vind ik het. Maar ik weet net dat dat thema te maken had. Dus daarom ben ik nou wat twijfelig van. Het is zo dat je een individu blijft. De kunst van een relatie. Maar dat is hetzelfde als maar de kunst van in het dwarpwening. Is dat je jezelf blijven kennen. En dat je jezelf wijzen kennen. Maar wel van elkaar weten wat die oren echt mooi vindt. Ja. En daar hou je dus wel rekening mee. Maar daarom hoef je net alles van elkaar te weten. Of te weten wat de oor vindt of mooi maken had op die dag. Ik vind, volgens mij is het net heel slim als je van je partner een dag net precies weet wat hij doet. Nee, het is Maar ik net precies weten wat hij. Als het goed is, kun je wel onvielen wat die oren vielt. Of zo. Ja. Hoe dat net. Dat hoeft net beneemd te worden. Maar ik weet net dat is wat zo bedoelt. Want misschien was ik nou te plot. Maar Nou, het is soms heel intens dat je echt nou ja, moment mooi van ja, je bent helemaal in elkaar en bij elkaar. Ja. En soms dan ben ik een hele dag op pad en ga ik nog net om tocht. Nee, en dat vind je raar. Nee, dat is soms wel, als je het houden hechten en hoe is je in je leven en zo. Vind ik dat soms wel een apart fenomeen. Dat je soms heel bij elkaar binnen en dan weer heel los van elkaar. Ja. Maar dat was natuurlijk een hechtingsissue in je leven. dus dat is iets wat hij bezig houdt. Nou, dus dat fascineert me. Ja. Van, ja. Daar moest ik dan heel erg om wennen dat je in een heel taal zit. Ja. Maar dus ik momenten had dat je heel los van elkaar functioneren. Wat ik denk ik wel heel zoom vind. Want anders dan ben je net meer je eigen. Dat de oor krijgt ze verliefd op worden is. Maar ik vind dat nog wel eens apart. Ja, of ik denk misschien denkt hij wel al die dingen of had hij ergens angst van
Ik vind het echt leuk om leuke of intense dingen te doen. Maar dat je daar dan soms in één keer 2 dagen geen tjoeren van binnen. Ja, dat is denk ik wel wennen. Dus Maar zit er die angst achter die het ergens in binnen hier erin kwam is? Van misschien had hij, of waar ik maar in mijn omgeving, in mijn nabije-omgeving die me dierbaar is, had hij iets verborgens wat hij aan zijn voort is? ja, ik denk dat dat het wel is. Ja. Of dat je je toch net kennen. Ja, dat zou denk ik wel... Dat is verred wordt? Nee, ik ben nog nooit... Nee, maar dat is die... Dat omdat het je die toch oren mooi is om toch hier net te goed wezen. genoeg kennen en dat hij toch iets Ja, wat hij beskerig kent, dan viel hij verred misschien. ja. Net bedrogen in de zin van Nee, overspel, maar ja. dat... Ja, dat toch net kind dat je bij me komt blowen. Of dat denk ik wel, ja. Is dat een jippe angst? Of is dat... Ja, ik weet niet dat het een jippe angst is. Het is ik wel... we hebben in de oren wel zwierigheden hand, zeg maar. Dat er hem ik net schijn liet. En net door alles eerlijk weer. Dus wij hebben in die Of zin... omdat je voor het rechts hem over de tafel squattert, omdat je... Nee, dat... Omdat je dacht van, ik heb hier wat mee, dus ik moet iemand die moet all the way. Als het net hij is gesteld voor het rechts? Nee. Nee? Nee. Oké. Nee. Je kunt wel dingen voorleven. Toch heel eerlijk te wezen en jippend te wezen. Dus dan kun je niet denken, zo kan ik leven. Oh leuk, je kunt dus wel alles lood op zitten. Of... Ja. Maar toch die oorinperiode van ongeveer 3 jaar, denk ik. Ja, ik denk 3 jaar. 3 of 4 jaar, ik weet net correct. Waarin dat het ik een uitwest had, want ja, dat zou ik net leven. Als je net eerlijk bent hoe dingen, dan heb je mij net, zeg maar. Nee. Maar dit toch keer was denken, snap ik hem nou? Ken ik hem nou? Of... Maar dat juist net alleen nog in zulke situaties, maar ik wel eens... Nou ja, je leest het overal, dat mensen zijn lang bij elkaar binnen en in een komt er een collega voorbij. En die is vol leuker en dat hele houdelijk van met rijden ben is in één keer... Ja, dat vind ik wel apart. En nou ja, dat vind ik zo'n geheim van het leven, dat ik denk, hoe kun je soks nou samen stikken gaan? En dat vind je een schrikbeeld? Dat is een angst? Ik vind dat het te vaak gebeurt. Ja. Ik vind dat mensen dat te laconiek goed denken. En dan maar uit elkaar gaan. Of in de jarmen van oorvleenden, wil dat ze een gezin hebben. Ik heb zien wel te zijn. Ik zei, dat er nou een band komt. Ik zei, we hoeven net meer te trouwen, want dit is volle grutter. Ja. Dat dit iets commitment is, we zitten voor het hele leven op elkaar vast. Ja. En dan had ik dan zie hoe gemakkelijk dat mensen te verleiden binnen, uitjongen binnen. Nou, dat vind ik wel echt verschrikkelijk. Nou, net om deze tijd, vroeger zil dat ik plak van een beetje. Ja, is goed. Maar ja, dat vind ik wel echt erg. En je denkt altijd wel, ja, dat kan mij dus ik ook komen. Heb je dat wel eens aan, dat je elkaar wat kwijtrekken of... Ja. En dat is heel moeilijk en heel pijnlijk. En heel lastig. Maar het is ergens... echt logisch. En daarmee wil ik net dingen te makkelijk bagatelliseren of zo. Maar het is ergens zo logisch dat je de ontwikkelingen in je leven soms een net parallel mee rennen. Dat hij ergens oorsbehoefte had als zij op dat moment. Omdat hij om toch wat voor omstandigheid ik maar even links al wil en zij krijgt er ook zo al wil. Maar concreet? Concreet,
Ik weet even net wat ik hier precies wil vertellen wil namelijk. Want ik wil best over mezelf vertellen, maar ik vind het... Dat snap ik, ja. Ik wil net alles over... nou, concreet, wat er bij u gebeurde is... Op het moment dat ik verlet kreeg... ik zei het even een beetje abstract, ja? Maar op het moment dat ik verlet kreeg om meer... de gong erin en meer energie en zit maar stappen te zetten omheen in mijn leven, kwam mijn vrouw in een situatie dat hij correct een romslag kreeg. Oh ja. En die twee, die matchen totaal niet met elkaar. Nee, een hele hoge energie. En dan wil ik best wel een stap waarom man om haar te helpen, zeg maar. Maar daarmee doe ik mezelf heel erg te kwaad. Want daar ging ik helemaal voorbij om mijn eigen behoefte op dat moment. Ja. Dus dan ga je daar in middelen. Dan probeer je aan de ene kant dan wel je eigen behoefte te bevredigen. Terug wel die stapel te zetten. En aan de andere kant probeer je zeg maar je linkerhand wel bij die oor te blijven. Ja. Zij ervaart er natuurlijk net die linkerhand die bij haar bloot. Maar zij zie ook naar die andere kant. Ja. En dan kom je, voordat je het witte, kom je in een hele ingewikkelde constellatie te lonen. Die heel moeilijk is te doorbreken. Wat wel slag is, gelukkig. Maar, ja, want ik vond het mooi, want ik dacht, leuk, die haar band en die ben nog bij elkaar. En dat ziet er heel gelukkig uit. Ook dat nog! Wauw, ja. mooi. En dat is ik zo. Ja. Maar... Dus hulde daarvoor, ja. Ja, nou, maar... God, wat wil ik nog zeggen? Dat hele pijnlijke processen binnen, maar die het wel heel louter hebben. En als je eruit komt, dan kom je er sterker uit. Wij zijn het. Ja, nee, maar dat is echt zo. Dan ga je echt aflopen won en dan ben je gewoon groeit. Ja. En dus achteraf ben je altijd heel blij dat je zoiets mooi maken gaat. Maar dat is altijd achteraf met ongelukken. Maar wat wil ik nog zeggen? Ik vind het net raar dat dat soort dingen gebeuren. Want het is net raar dat zo, wat ik zei, in verschillende levensfases te wonen komt. Waarin je soms gewoon even net meer met elkaar accorderen. Dat kan. Ja. Of dat kan. Ik denk dat de kans zelfs heel groot is. Ja. En gek genoeg gebeurt dat vaak ergens rond je 40ste, 44ste. Ja. Maar dat zit ik een hormonale kant hoor natuurlijk. Dat is gewoon zo. Ja. En Theo Maassen die zei eens een keer, dat vond ik fantastisch in een van zijn shows. Die hield eerst door zijn puberteit, later door zijn midlife crisis. En die zei 14, 18 was mijn Eerste Wereldoorlog. 40, 45 was mijn Tweede Wereldoorlog. Ja. Had je, hoe oud is dat nou? Ik ben 47. Dus ik krijg bevrijdingsdag hoor. Sappel je trouwt. Ja. Maar... dus ik weet net als je er, en dan kom ik weer even op waarom op je vorige. Ik weet net als je ervan schrikken matte, dat dingen soms net altijd hand in hand of parallel. Het is haast een zekerheid dat zoks. Ja. Heb je met hij dan mooi vreun, zei ik hoor? Ja. Want het zijn hele wezenlijke zaken. Het zijn hele wezenlijke zaken. En wij hebben een heel soort vreun die in enige vorm vergelijkbare dingen hebben. Ja. En dat vind ik dus, als je het houdt, waar zit het randje? Of wat voor mensen. Haast iedereen maakt dat soort dingen mooi. En van degene die het net mooi maakt, denk ik heel vaak van maar daar ben je gewoon, daar is het voor gestapt. Ja. En dus het gaat door het volleybalclubje, dat ben alle generatiegenoten. En ik heb nog een vriendenclubje, zo'n kringen, zeg maar 2 kringen. Een oude vriendenclub die al 24 jaar bij elkaar is. En dan zit mijn nieuwe vriendenclub, mijn volleybalmaat. En dan ben we hier als 4, 6 zomaar bij elkaar. Rijkdom. En, Rijkdom. Maar... Ja, echt. Dat zijn fantastische kerels en fantastische groepen. En daar heb ik dit soort gesprekken, want ze zitten alle keer. Of ze zitten in een huwelijkscrisis, of ze ham krijgen honger, of ze zijn bang dat hij erom komt. En het is zo goed om dat met elkaar te bepraten. Want dat is juist heel vaak gewoon parallellen, maar het had haast altijd een mooi zien ergens mooi dat dat je een manier vinden moet om met elkaar omgaan te blijven zonder
dat je echt hoorn in hoorn rennen willen. Ja. En hoorn in hoorn bedoel ik in dit geval, want je mag Gelijk correct net tred. vallen litten. Ja. Maar je rennen net altijd in hetzelfde tempo. Nee. En op het moment dat dat gebeurt, dan wordt het soms even heel ingewikkeld. Ja. Maar degene die het net mooi maken, die benijd ik net. Nee, want dat is dan altijd een soort van veilig midden, Ja, net de diepte Ja. in. en dat is te makkelijk. Want mensen die dit dan, die denken, ja... Nee, die mensen kan ik gelukkig wezen. Dat is toch haast van intensiteit. Misschien ben ik echt wel mensen die het wilde die hebben in, maar die het zaffelijk geluk gewoon hebben dat die op een of andere manier. Maar ik kan het me heel moeilijk voor. Ach jongen, dus bij bosjes just fietsen met die man met zijn geruut overhemd en de vrouw met een blouse aan. En die hebben elkaar net al te vol te vertellen, maar die denken, nou ja, dit is het of zo. En daar word je toch ook niet jaloers op? Ik net. Maar ik denk dat die mensen, Likas hebben we, ik had wel eens mooi leeftijdsgenoot noemen. Ja. Hoe lang werk je ergens, geef voor uitdagingen. Ja. Nou, een leeftijdsgenoot werkt hetzelfde hier bij dezelfde baas. Ja. Maar die is opklommen, had haar ontwikkeld. Had hij dan een minder spannend leven? Ik wil mensen, ik ken nou net jaloers Ik werk wezen, al maar... zeg je niet een zandje niet aan bij dezelfde baas. Dus ik heb ook net een spannend leven. Nee, wat dat maar- betreft. Ja, maar ontwikkelt die wel. Dus soms ken ik wel eens... Nee, maar klopt, want de boetenkant is dus net altijd... ik bedoel, dat soort specificaties bepaal ik net altijd alles. Nee, maar je domweg gelukkig in de Dapperstraat. Meesten ken ik gewoon op dezelfde camping 15 jaar lang. Ja. Onder dezelfde parasol zitten. Nou, dit was een echt geweldige vakantie. Ja. Wils dat wij te ingewikkeld door een mooie VW-busje door de Provence, maar de koppeling haast in de nek. Wist je? Dus ik heb wel al geleerd om daar een oordeel uit te halen. Ja. Ja, maar dat was Doe het nog zelf net. net. Nee, maar dat is wat. Nee, ja, ik wil helemaal het oordelen om mensen. Maar dus ik probeer dat... Nee, maar nou, I rest my case. Ik ben net jaloers op mensen werd het altijd goed met je. Nee. Nee, want in wezen Ik vind het wel mooi dat het soms goed misgaat. Ik maar mezelf. Ja. Maar uiteindelijk word je er zelf altijd sterker of beter van. Ja, dat heel Enkel is het op dat moment soms volkomen waardeloos. Ja. Het is toch wel goed dat het soms even flink misgaat. Ja. Ja, dat is ik wel zo. En ik weet toch alle gedoog en gezeur en ellendige momenten. Doet dat steeds maar uitkwam. Nou ja, dat er net helemaal eerlijk wie. Heb ik het net door oren vooral of zulke dingen, maar hele onbedoelige zaken soms. Mhm. Toen hebben we correct het huurcontract tekend in Rotterdam. Ja. We wennen in Schravenland, hartstikke mooi, tegen bij alles. Ja. En we gingen altijd sinds zomer zijn van we komen naar Rotterdam. Ja, wat doe je dan? Maar je dan zit je nou erin voort? Nee, ja, dan zit je het maar mama uit en dan... daar ben ik echt, ik denk het meest grutsk ben ik op dat slag is. Dat is er net zo voor het rond is. Ja. Ja. Want ik denk ik in mijn leeuwensterrenbeeld van ik ben krenkt en just worden, schietnis weer helpt hem. Ja. En wegwezen. En ik ga mezelf die pijn niet aandoen. Ik ben Yes. vertrokken. Ja, dus dat louterende vind ik wel. En ik word het idee dat je rustig blijft kennen bij de grootste ellende. Dat is wel, ja, dan waren je wel meer met corona dat je dat mooi maakt. Ja. Ja. Waarbij het verjouwing echt het grootste cadeau is dat je hier ook komen kan. Dat is wel van belang. Om dat te kennen, omdat het waar. Nou, je was dus beschroosd zulke fases. Je kan elkaar behoorlijk kwetsen. Ja. Want je wil eerlijk wezen. Ja. Ik weet nooit leuk. Nou, ik heb echt best een paar keer een ontschelden geweest. Ja. En echt dat ik dacht, oh, de borrelen hier en ook een schreeuw voor wie kant. Maar, Ja. en dat je dan daarnaast is een keer, nou ja, best ik maar mee. Ik ben net vergeten, want het had me wel wat tekend. En daardoor vind ik dan wel eens lastig van, ja, ken ik je nou echt of net? Maar dat je verjanken in, ja, dat vind ik wel, daar ben ik wel blij mee. Ja. Net dat dicht ik mezelf ik net aan, dat hoe komt je denk ik meer. Van,
je kan wel besluiten, ik verjouw het hier, maar dat wil nog net is dat slaagt. Maar dat vaart in je omdat je van die horen en echt zorgen dat hij en ik maar gewoon zijn best doet. Ja, en wel verbeteren, Joris, is maar. Je hebt wel een film uitzien over die volleybalclub. Een soort van toe. Ik ga een keer verhalen schrijven. Het moordspel. Bibliotheek. Die rent deze week ik weer. De Friese bibliotheken die hebben elke keer het moordspel. Dan publiceren ze elke dag een verhaal. En er wordt dus een moord pleegd. En dan mag je als lezer dus uitvinden in een van die dagen van waar het een moord pleegt. En Nick de Vries die schreef dit hier. Ja. Deze week wordt dat dus daar op daar gepubliceerd. En Peterlien heb ik dat schreven. En dat had ik geënt op ons volleybalteam. En wat een beachvolleybal toernooi hier op Ameland. Ja? En dat weet ik echt zo. Wij winnen dus maar dat team on beachvolleybal op Ameland. En op basis van die setting had ik een verhaal schreven dat er binnen het volleybalteam een moord pleegd werd. Goed. En dat ik zit nog even een keer naar van jou. Daarom voel ik even stil. Ja? Want ik vind van Jaan vind ik eigenlijk zo'n raar fenomeen. Maar ik zit te denken, en daarom twijfel ik even. Ik denk van breng ik dit te bed of net? Want misschien had dat ik wel mooi een gereformeerde achtergrond te mooi zien. Want als gelovig opgegroeide, dan ben je natuurlijk altijd, het altijd door de zonde en de vergeving. Ja. Daar heb ik echt geen sec mooi. Nee, dat weet ik. Dus daarom vraag ik me even af van, is het nou interessant om met jou het fenomeen verjaan te praten of net? Nou, ik had dus eigenlijk niks mooi het fenomeen verjaan. Maar dat komt omdat het een kerkelijke connotatie had. Dat zou kennen. Want ik weer in Wilhuis gingen naar de katholieke kerken, vond ik een leuke kerken. Ja. Op snijden jong hier niet wat te dwan als puber, want je ziet niet in gelegenheidskoor, hartstikke leuk. En ik, misschien er was een kindernevendienst die en ik weet niet correct, maar en we in kamp en dat wie ooit is toch een katholieke stichting, dus een kwam de pastoor de eerste jaren nog. Ja. Maar als ik in het kerken weer met moest er altijd wel genezen, dan je zong wel mooi of een gebed nou en een vredeswens, hartstikke best. Ik kon me goed in vinden. Maar de zin door mijn schuld, door mijn grote schuld, stut ik altijd de mentale middelvinger op. Denk, zo op, ik ben ik maar op een wereld smieten. Wat denkst? Ja, wat is dat voor... Ja. Nee, je komt net zondig op een wereld. Nee. Je hebt wel eens kwalijke gedachten en ik ben er volop. Wat ik was met werk haal, als ik ongeduldig ben of ik denk negatief word in, dat ik mezelf meestal iets corrigeer van, is het nederig dat dit zo is of is het nederig dat dit ding is. Dus die normen en waarden viel ik wel om. Maar vragen om vergeving en ik ben zondig als mens. Ik denk, dit is... Nee, maar in je verjaan, in je verjaan... Ja. Ja. Ik kan me net herinneren. Maar dat klinkt... Daar is gewoon nog niks mooi maken. Ik ga er nooit in wat van jou. Nee, maar wat ik vind je probeert het uit te praten of op te lossen en te begrijpen waarom wat in je doet wat je in had. En van daaruit waar kun je dat dan soms prima accepteren. Van oké, ik snap waarom als ze die had en ik ben er even slachtoffer van. Maar we gaan weer verder. Maar sommige dingen ben ik net te begrijpen. Sommige dingen ben ik net uit te praten. Ik ben gewoon heel kwalijk geweest. En als die dan bedenken kist hoe het iets kaam is. Ik bedoel, ik kan nog steeds wel eens Walter zeggen van ik heb hier nu last van. Want dat is toen en toen heb je me daarmee gekwetst. En ik heb daar nog wel... Zo. Maar als je bij jezelf rustig nadenken kan van in je begint van mij gewoon weer op 10 punten of om de 1000. Ja. Omdat diegene dingen die je had, maar daar spijt van had. En toch meestelijke factoren, toch een opvoeding. Ik een hele christelijke opvoeding.
net eerlijk wezen kan of dat al het had. Dan kun je steeds maar denken, ik ben net 14 en ik heb er nog wel eens last van. Maar ik ken het die van jou. Ja, ik ken een oorwoord ik net zo van bedenken. Nee. Ik accepteer het en ik respecteer het en ik ken er mooi verder. Ja. Maar misschien... Maar en die periode neem ik hem kweer al. Want ja. En dat geldt van meer mensen in het besteden. Maar het jouwt je een heel soort rond had je dat we bedenken kunnen, ja. Ik vind de kunst, maar misschien vies dat ook wel, ja, om mensen dingen net kweer te nemen. Dat kan wel op dat moment zo wezen, maar net nooit te dragen. Ik probeer altijd uiteindelijk te snappen waarom het hier doet wat hij doet. En daaruit waar dat ik te accepteren en dat ik dan net mooi veromwerkende kracht in iets nog kweer aanneem. Nee, net op dat stuiters wel. Maar hier en letter net meer. Nee, maar dus als ik neem hem nou nog kweer aan, wat hij toen dien had. Nou, misschien wel omdat ik denk, ja. Maar er is net toch voortschrijdend inzicht en hem snappen, Safia, dat zelfs niet meer kweer aanneemt. Nee, zoiets, ja. Dat denk is eigenlijk mijn vraag. Ja. Ja, dus in die zin is het van ja, nou, ik neem het hem net meer kweer. Dat is... Ja. En hij mij ik dingen net, je bedoel... Nee. We kunnen weer verder. Nee, maar in die zin gaat dat heus ik wel eens twee kanten niet in. En elk had zijn vreemde zaken. Ja, maar dat je het zou rustig beschen kennen. Van nou ja, dat wie doe en ja. Nou, een voorbeeld is zijn we uit huid. Heb ik contact met Verbrutsen. Auron Wikoi. Echt weer? Ja. En dat wie al heel ja. Maar als me nou definitief erop knipt. Ja. Of in ieder geval rigoureus erop knipt, het lijntje. Ja, maar mooi de beste weesken. Dus ik gun je werkelijk het beste. En dat zoek twee verliezen ik wel, maar toen ben ik daar helemaal nog net klein mooi of hoe je toch erkenning of weet ik veel wat. Maar het viel heel vrij om te zeggen, nou wauw, ik gun je het beste, maar we verrieken elkaar besteden net. En haast al je dingen die in nou ja, dat is heel min. Maar dat vind ik wel van de laatste tijd, dat je wat meer zen met jezelf binnen. Ja, dan heb je het net zo nodig om te teren op oude dingen of ergens nog genoegdoening. Of, nee, ik ben al heel gelukkig, dus dan ja, maakt het dat je heel vrij. En net alleen nog maar hem, maar ik wil mijn oren meesken dat je denkt, nou... Of bij eens beppen die het hele hudde nare dingen zitten in. Nou, slaagt het redelijk om te denken, ja, nou ja, dat komt voor al je zaken en dat voor jou ook die op dit moment. Morgen even verder, zoiets. En dat inzicht haast ik bij hem uit. Dat is wel redelijk snapt wat hij dingen had en hoe hij erin zit. Maar dan kun je net zeggen van... En daarom kunnen wij wel, al is het maar op een zacht pitje, al is het maar op een ander niveau. Nee, want hij verbetert net. Dus dan weet je van, oké, dit is wat het is. Ja. Als je bij Walter vind ik heel knap dat ik had er nog helemaal net zijn bot naar vragen naar die hart natuurlijk. Maar hij bent in Australië, nog steeds, op dit moment. Ja. Dus zo haast... Hij speelt in die praktisch leven al geen rol meer. Nee, dat is eigenlijk het wichtigste. Als je elkaar nooit zorgen of nooit zorgen bent van hoe je beweegt, hoe je praat, wat je beste vriendin is of zo. Ja, dan had hij eigenlijk al geen rol. Dus dan kun je dan naast nog op ziek gaan via Skype en een minderverbinding. Maar ja, dat is dan een hele lastige situatie om in te verbeteren, want dat krijgt geen kans. Of accepteren dat het maar een waakvlampje is en dat het net grutter wordt als dat. Ja. Maar waarom haast hij uitblaast? Ja, omdat het verder geen
Als je een camera in huis, dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter die camera uitbreken. Of als dat je heel tijd denkt, ja, dat is wel wat ja, want die camera moet iets gebeuren. Maar dat betekent dus nog net accepteren dus hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moestest. Ja, waarbij had ik hem dan dus, omdat het dan via de net meer op me drukt, sinds ik in, Traveling Light. Nou, maar ik ben er oké mee. En daar is dingen die ik weer, omdat het op een bepaalde wijze opgroeid bent of dingen mooi maken haast. Maar het jouwt je geen vrijbrief om nog steeds dingen net voor te doen. Maar wat zou hij nou nog wel of net goed dwang hebben in je leven? Want... Ja, dat kan ik me net bedenken. Omdat je me Nee, maar hast dan nog ergens een verwachting? Nee, nou net niet. Nee, maar zeg maar tot vorige week hast dan nog Ja. ergens een verwachting Ja. en waar zit je in die teleurstelling van nou dat gaat niet meer lukken en dus kap ik hem maar. Dat heb ik eerst de skofdien. Dat de mietje een wapen die van nou ja, dan komt het zo vol uit. Maar goed, ik wil net heel hard rigoureus zijn. Ik ben net zo. Van nou, ik verbrek het. En ja, dat is ik het iets raars. Je leeft nog verder en ja. Maar je kan ook accepteren van, oh, maar er komt net meer als dit. Ja, nou dan is die waakvlam, ja, daar kun je bij zitten gaan, maar weet ik dat waarom van. Dus ja, daar kun je beter in je van zijn functie ontslaan. Ja. Nou, die vierde ik vrij. Dan zit er vierde ik in verwachtingen aan. Nee, ik probeer, maar ik wilde helemaal net, ik wilde net een oordeel over hebben van was wel altijd wel een net goed besluit is. Ja, want dat vind ik natuurlijk totaal net. Nee. Maar stel voor, de hiest door die vreunskip. Ja. En dan zou het zo handig wezen als je een vreunskip verbrekken kunnen. Omdat je denkt, ja, we hebben elkaar eigenlijk niks te melden. Nee. Ik krijg 0 energie van die. Ja. En eigenlijk had ik het idee dat het me heel dan het kist. Nou, zo. Ja. Maar Harry Mulisch die zei altijd, familie duurt het langst. Ja. En Ja. die bedoelde daarmee, ik al verbrek je, was daar nou die in haast. Hij blijft wel in je holle zitten. En hij komt weer een keer oppoppen. Hoe Dat wie ontnood dan bij de zo? geboorte van die band. Of, Oh nee, totaal of niet. hoe zie je hier. Of misschien later als de mentor het vrouwtje beest. Hij verdwijnt net uit in holle. Nou, en dat is dus no wallet. Dat vond ik dus ik treffend. 2 verleden meer dacht ik dat van nou, of 3 verleden. Kleerde mooi, maar dat wie vol meer op leukes enten. Van, Ja. ik krijg dan nooit een leuk bericht samen van ik ben grutsk op die of zoiets. Lid maar zitten, weg ermee. Ja, dat is een verkeerd. Dan ben je dus nog aan het kleren en dan bloot je in je holle zitten. Maar waarom is het nou wel kleer? Omdat ik vernaam dat er net in mijn holle zit. Dus ik heb nooit de neiging om te denken, nou wauw, of ik luister eens een keer via Skype. Ja, en je bloot in hetzelfde verhaal zitten. Ja. Dus dan denk je net van, nou je verlet van hier of zo. En andersom, ik net zelf al, hij in een interview, het Fries Journaal, ik weet net in je les, dat denk ik, boeten de haringparty soms is waar. En ik vind die journalist die maakt het heel erg leuk en die je met je oren loren bevregen. En hij je dat eruit pikt, dat onderdeel mooi uit. Ja, dat Waar is het zo dat hij net zo'n grote rol in je leven speelt? Nee, en dat hij op Facebook wel verdrietig is om een derde hoen, maar nooit zei het, gewoon mijn dochter, dat wat leuk zo. Nee. Ja. En dat is ik zo. Ja. En dat is een feit. Hoe dat komt en wat hij daar bij argumenten verraadt. Ja, daar heb ik in die zin als dochter geen boodschap om, want je bent zelf verwoeksen om dingen oors te doen. Ja, als je daar dan ik weer commentaar op had, denk ik, ja, maar dan kist me net. Hè? Of dan hij schreef van, nou, dat is wel een staaltje imagebuilding. Oké?
Zo. Mhm. Nou, ik zei, als het me een beetje kist, ik ben wel iepen. Ja. Maar ja, dan denk ik, nou, die had helemaal geen beeld van hoe ik in me kon steken. Of, nee. Nou ja, als hij me zo net kan, dan hoor ik net te kind. Dan ja, heb ik hoor niks te melden. En wat is dan de winst van helemaal oude kappen? Dat je dat net een iepen eindje is. Maar dat je zelf besluiten van nou is het wel. Nou is je mijn huid net meer. Nou. Ja. Ik heb een stiefheid aan. Ik heb weer een nieuwe stiefheid. Nou, ik denk twee hele huiden maak het wel in. Dan hè? Ja, dan zitten we er ook wel op. Zo. Ja. En omdat je gewoon ouder wordt en net die erkenning hoegen van een knakker in de 60. Nee. Dus dat is denk ik voor de winst. Ja. En door het bloeien irriteren door het feit dat dat net komt. Ja, en daar ben ik nieuwsgierig. Ja, ik ben nu alles nieuwsgierig, maar daar ben ik vooral ook nieuwsgierig van. En ik bedoel, nogmaals, ik bedoel het helemaal net. Echt nieuwsgierig is van waarom. Waarom zit de oplossing net gewoon in acceptatie? Dat die rol van hem zoiets is. En dan staat van, nou, prima. Het is gewoon grenzen stellen. Maar ik snap heel goed die opluchting voor dit moment. Weet je wel? Dus ik denk van, nou, kleer mooi. Ja, nou ja, die rotte appel in de mand, zeg maar. Nee, rotte appel in de mand is een vervelende uitdrukking. Maar had ik die, had ik dat kamerke opbrutsen? Wils had ik hem qua, laten we zeggen, in te redden van hoe het is in leven inricht het. Self-made man, altijd oplossingen, hutwerkje, plan B, dingen oppakken. Nee, daar zit het maar rijker. Nou ja, het is wel een apart fenomeen natuurlijk dat ik gek ben op lood en radioknopjes en hij dat doet. Dus Dus, en dat heb ik in dat oren interview zijn, dat ik hem daarom, ik wil heeg zitten haar van nou. Als ik bij hem op het eiland woonde daar in Tasmanië, ik dacht, gouden kerel. Ja. Zo. Ja. Vadim Mierskip. Ja. Prima. Ja. Dus hij zoals elk meisje, je hebt je diamantkant en je hebt je rotte appelkant. Ja. Ja, als ik heel die rotte appelsjeugd denk, nou ja, daar ben ik wel op uiteten, hè? Ja. Dus die kinderen wel uit. Ja. Maar het betekent net dat hij voor de rest van de wereld geen geweldige reportages maken. Hulde. Ja. Maar in het pad is maar naar mij daar. Ja, is hij net zo goed slagen. Nee. Nou, dat kan. Ja. Er zullen geriefmeesken wezen die door mij een skurft hekel hebben. Want omdat ze krijgt mijn rotte appelkant, jongen. Ja. Ja. Maar ik heb geen zin om mijn fruitschaal Nee. om heel die 13 noord te zien. Nee. Wegwezen, ja, dan Ja, net uit leukes, maar dan... Nee. En maar je dan heel die hapjes nemen van een rotte appel omdat het was... Misschien mag je er wel helemaal geen hapjes van nemen. Nee, maar... Een beetje bescoor je hoe dat nooit een relatie wordt. Er is toch niet net al je foto's van die ex-vriendin nog in de kamer heen? Nee, maar dat is toch... dat wordt nooit wat. Dus dan op een gegeven moment... Nee, maar het is soms wel leuk om nog eens een keer contact te hebben met een ex. Ekkel wordt het nooit meer wat. Dat is toch nog eens even leuk om hey, hallo te zeggen. Als het leuk is, als die ex ik leuke kanten had. Maar als je dan Ja, net je zo... mag dat ik leuke kan. Ja, dat maar in elk geval die 30%. Die is zelf schetst. die hij daar in Duitsland leven. Ja, oké. De West ook niks van haast. Maar die via een pixelige verbinding Ja. nog net echt terugcijpelt in... nee. En dan liep het mij ik voor de oren wel relaxed van nou, dit is het dan. In plaats van Vond dat je... hij dat ik? Weet ik niet. Ik heb mailt van als de reactie aan was best, maar van mij hoeft dat net. Dus voor mij clear. En dus, had hij gereageerd? nog net, maar dat ging... we het was vaker bij het eiland en dan had hij wel gereageerd. Ja. Dus het was Sarita West. Maar nu ben ik er heel echt ontspannen bij. Van ja, nee, maar het is goed zo. En ik hoop je dat je heel gelukkig bent.
ja, waarom had je ik heel tijd in gewoon herinneren? Hij zei dan van ja, het wordt heel tijd oprakeld. Ja, maar het is het had je nogal tekend. Ja. Ik denk bij elke kerel dat hij liegt of voortgiet en weer een mokkel ergens vindt. Ja, dat klinkt heel hut, maar dat is hoe het mijn referentiekader is het best houdt. En dat neemt hem weer jou. Dat wel, of tenminste dat is gebeurd. Ja. En dat vind ik wel fascinerend, hoe het skiedingen, hoe het opvoeding, ja, meest vorm je kind. Nou ja, die christelijke opvoeding, het, ik wat nou litten. Ja. Maar is het verbreken van het contact met mijn hart dan vandaar ik aan loutering om als dat uit in leven is, wat hij zelf wantrouwen jegens mensen of man opsmieten had. Dat is nou ik. Wat skiën er in de holen misschien. En wat skiën er ik nee hoor een man mensen schenken is? Ja, het is nou een oren tijd. Je maakt nou mijn eigen systeem op mijn eigen gezin. En ik hoor maar naar Walter te zien en hoe hij met zijn baan omgaat. Oh ja, dat kind dus wel of ik heb een beetje een vreemde situatie mooi maken, maar dat is een uitzondering. Ja. Hè? Ja. Ja. Dus ja, ik denk dat maar om te zien dat dat een uitzondering is het goed dat hij het beeld is. Juist, ja. Ja, ik denk het wel. Ik ben sowieso wel van... ik ben heel belutsend bij dwarfsgenoten op Facebook, maar uit het oog, uit het hart. Hè, en je leven per dag en wat jou net in jouw blikveld is. Nou, hoe me ik net... Bij spreken ik een heel wat nadenken over is beppen. Ja. Als ik daar ben, dan nou ja, ben ik daar helemaal. Maar als ik daar voort ben, dan ben ik daar voort. Ja. Als ik er weer heen ga, dan zit het weer in mijn hol. Maar dan hou je de hol een beetje voorzichtig. Ja. Ja, traveling light is wel een belangrijke ding. Ja. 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 En dat er al je bagage om hing, nou, weg. Ja, hè? Ja. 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 En door mijn schuld en door mijn grote schuld. Walter is heel christelijk opgevoed. Die had nog lang al die op Snois in het Sparta-stadion, wie je dacht, was je het er mooi. En ik heb van meer mensen geleerd dat je wil sjoen en zonden. Ja. Had dat dan lang mooi droegen? Ja. Ja. Ik had het nou helemaal niet meer. Maar ja. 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 En dat is... Wat ik het meeste... Wat ik... Nou ja, ik kom even een beetje zeg maar, in de buurt van die opluchting van het verbreken bij mijn hart. Ja. Wat je soms nodig hebt... Wat ik in ieder geval het christelijk of protestantse geloof het meest kwijt aanneem. En wat ik echt mee breken woord, is dat eigenlijk alles relatief wordt. Want je hebt dat grote perspectief van die hemel. Ja. En Het echte leven. daar is het pas echt. En alles wat je nou mooi maakt, dat is eigenlijk peanuts. Weet je wel? Ja. Dus alles wat je mooie dingen ervaart of feels, of het nou saai hier in de natuur is, of het is een prachtig moment met je geliefden, of het is dat lekker eten of drinken of dat mooie schilderij. Dat is nog maar dit, vergeleken met het grote perspectief. Dus dat dimt heel bot het genieten. Ja. En ik ben, sinds ik daar van al ben, en daarom, dat wie bij mij de enorme opluchting toen ik daar dus mee brut. Ja. Maar hoe ben je dan brut? Nou, dat is geleidelijk in. Dat is net verdiend op moment. Nee, dat is een heel lang dat, verhaal. Ja? Dat kun je nooit in je moment worden. Nee, dat gaat zie je niet worden. Dat is een proces wat zie je niet meer. Je schakeltjes en op een gegeven moment dat denk ik van... Oké, ik ben nou echt zover dat ik door te zetten. En ik voel dat ik atheïst ben. Ja. Had dat nog de regen geweest? Nee.
Nee. In derde rond mijn vrouw en ik wat zei ik op uit een gereformeerd milieu. En hebben wij wel een parallel proces. Dus we zijn met de jaren hebben we dat terug rond. En dat is ook heel goed en mooi dat de jaren doen. En mijn familie hier er net zoveel moeite mee, want wij zijn maar heel degelijk gereformeerd. Dus net zozeer dogmatisch gereformeerd, maar meer in burgermanszin gereformeerd. En mijn schoonfamilie is meer, zeg maar, en die hebben er meer moeite mee. Daar luidt wel een les. Intussen ben we het zien niet verder, dus op een gegeven moment dan vindt dat zien wij wel, maar dat wie voor hun lastig. Want in wezen is het dat mijn schoonfamilie is heel gelovig. Ja. En zij had er echt verdriet van dat wij in de hel komen. Ja. En ik vind een keus van die vrouw, en dat hoor ik echt van elkaar. Ik vind een hele leven wijze vrouw. De keus is dat zij dat verdriet had. Maar toch maar je omgaan keer. En echt mee omarmt. Ik omdat dus normen en waarden dus wel heel dicht bij elkaar lezen. Ja. Maar dat vind ik wel, uit het haar ook knap. Ja. Had je zo tjoeren binnen. Want hun verdriet is echt. En angst. Of, Hoe komt dat? Dat ze daar nooit met zien komen. Ja. En, hoe vinden die nou die squannen dat? Ik denk in iets minder sterke mate als was Tono sketch, maar vergelijkbaar. Ja. Mijn ouders net, die hadden geen probleem mee. Maar schoonouders die familie, die is daar ik meer van doordrongen. Dus die vinden dat ik moeilijker. Ja. En die hadden er echt verdriet van. Ja. Want ik heb dus net begrepen waarom het Walter net lood op zich van, ik loog net. Nee. Maar, en toen zei ik, altijd eerlijk wezen. Krijg je in die fase, zeg maar. Ja. Maar nou zorg ik van dichtbij dat mensen echt zitten gaan aan tafel. Omdat mijn stiefzoon net naar het kerken gaat. Jeetje, en probeer je voor te stellen, of stel je voor dat voor hun dus echt het allerhoogste is. Eigenlijk het enigste wat echt belangrijk is. Ja. En dat gaat dus kapot. Ja. En dat is dus echt verschrikkelijk. En we zitten ergens net voor een view, maar in een view. Ja. En alles was er nou verder on goede dingen, naar woorden dingen. Dat is dus heel klein bier vergeleken bij dat grote. En dat grote, dat gaat dus stikken. Ja. Vinden zij. En dat is dus voor hun echt verschrikkelijk. Ja. Mist het geloof alles? Nee, wat ik niet zo zitten wil van, had je dat dus net meer ha, daarom vind ik het leven nog volle leuker, want ik ervaar nou dus alles 100%. Dus als ik op dit moment zou staan, dan voel ik dit zo, weet je wel. En dan is dat net maar zo'n stukje van wat er misschien later nog komt. Dit is dit op dit moment. Dus dat in het moment leven of dat elke dag dat ervaren, dat ga ik dus volle sterker. Sinds ik dat geloof net meer. Dus eigenlijk vind ik het leven volle leuker daar terug. De mut volle minder. De mat volle minder. Ja. En als ik nou geniet ik echt. Want dan is dat wat ik op dat moment doe. Ja. En dat zit net in een soort lijn maar iets nog belangrijkers of zo. Nee. Dus je voelt alles volle absoluter zit. Of bij elke rauwe randje gedacht of ranzige kermis denk je net, oh jee. Ja, klopt. Ik ben fout. Nee, klopt. Dus in die zin mis ik het totaal uit. Want ik vind het echt het leven net wel volle leuker. Mm-hmm. Wat ik... als ik iets mis, dan is het... En dat klinkt heel stom, maar... nee, ik weet niet dat het stom klinkt, maar ik kan het nou net heel helder omschrijven. Maar dan is het wel eens het gevoel van dankbaarheid. Je kon als dank je wel. Ja, ik ga nou heel vaak naar wij wennen geweldig aan de Rone van Rieën en aan de voorkant zitten we aan het kerk. Ik ben ook nog koster. De meest atheïstische koster van Friesland. Ja. Maar wij wennen aan het kerkenpaad, dus voor had het echt zo'n heel kneus dwarpshoekje, zeg maar. En achter hebben we wie het uitzicht door de lommen. Maar morgens dan schijnt de zin daar prachtig hoe het kerkenpaad. Het is heel mooi beschut. Dus wij hebben natuurlijk zo'n gouden momentje als we even morgens vrij binnen. Dat we lekker op het bankje te gaan een kop koffie drinken in de zin. Ja. En het mooiste moment van de dag is dat je morgens dus die door die binnen en de boeten stappen. Het laatst nog in je onderbroek en dat die zinnen zo op je schijnt. En daar is een mooi tijd weer zo. Ja. En dat doe ik dus nog steeds. Dan ging ik dus echt, echt een neiging om nog echt zat te staan. Ja. En zo viel ik dat ik. Ja.
Maar het allereerst, en dat kind dus eigenlijk net meer. Ja, ik zit nog wel voor de grap zitten, Ja. maar net uit die ervaring. Het allereerst zeg ik dankjewel, Ja. weet je? Ik heb dat zo vaak. En ik zeg nou nog steeds dankjewel, Ja. maar ik denk, Tja, ja, waar. wat nou? Zo. Dan zeg ik dankjewel zo. Maar vroeger kon je dan echt helemaal oprecht Ja. dankbaar Ja. zijn. En dat mis ik nog wel eens. En bij mij is dan dat ik het moment van twijfel slaagt van dat ik dat zo intens viel. Ja. En ik ben dankbaar voor echt een heel soort zaken. Dan denk je, kut, ben ik toch gelovig? Nee, ik denk net dat net. Maar meer dat ik denk, hoe kan het ook staan? Of als ik mooi ga naar die intrededienst van een vriendin die predikant is. Dat ik dan rekken weer. Of ik was vriend van ons ging trouwen en de week ceremoniemeester. En die ging naar een kerk in Amersfoort. Nou echt happy clappy all the way. Ja, Handen ja. omheen. Ja. En nou, ik wie echt van slag toen ik eruit kwam. Ja. Omdat ik dacht, sowieso soort zinvol wezen, denk ik, voor alle mensen om op snijden. Maar ik hoor in de ruimte te wezen en muziek te maken. Ja, Want ja. Ja. ik denk, hoe kan dat nou? En sommige talen worden ook nog steeds net, hè, zonden en nou gebedsgenezing en de hele... Nee, daar leer ik net in. En ik ben heel leuk als ik... als mensen dingen in kanker en verhaal uit Syrië, denk ik, nou, fucker, als het bestiert, dan bent we een hele grote Ja. aap als dit al gebeuren is. Ja. Dat past net in mijn holle. Maar ja, in mijn leven, en er is genoeg gebeurd, oorheerst ik de dankbaarheid, ja. En dan heb ik dus heel vaak dat ik heel erg rekken ben, dat ik denk, ja, nou... ja. Nou, ook dankbaar Zie werden je bij waar de hak AV. Ja. Ja. En ik vind sommige, oh wat knap en mooi werk en zo al op. Dat vaart in me. Of wat ik op een congres ben en ik maak een hele goede grap. Ja. Oh wat knap. Nee, die valt in mijn holle. Ja. Daar heb ik geen sturing hoor. Nee. Of dat ik omging met dingen. In mijn familie ben er mensen die dat net hebben. Die ben net minder knap, maar die hebben een orenverbinding in de hersenen. Of die horen dingen mooi maken. Ja. Dus het dichten van talenten of dat dingen knap zijn. Ik denk, ja, ik gebruik heel vaak dezelfde woorden als Mies kwam hem. Ja. Het is me gegeven. Ja. Het is een gave. Ja. Als je gave hebt, moet je hem inzetten. Ja. Ik ben heel dankbaar. Dus Eigenlijk ben je zo latent gelovig. nou ja, ik weet niet wat dat is, maar en we hebben een soort vriend, maar we hebben wat vrienden die gelovig binnen. En daar viel ik heel thuis bij, omdat ik onviel dat ze, dat ik datzelfde zou vielen van. We moeten leren van elkaar. Dat is dan denk ik een vorm van jaloezie, nou, dat soort mensen. Dat denk ik van, ja, maar die kunnen dat beter kwijt of zo als ik. Nee, ik ben net jaloers. Maar en daarom denk ik dat miskwam en ik het echt goed vinden kennen. Zij weet van mij. Ik zei, ik wil wel jou, maar het slaagt net. En ik lijst niet weer eens. Ja, zou je dat echt willen? Nou, het leek het mij namelijk dat verhaal van die zonden. Ja, de zoek me even jippie wat hoe dat zit, want dat wordt er bij mij dus net in. Nee. Ja, hoe zie ik dat? Nou, ik leeuwen wil. Nou, liet ik het ook zeggen. Ik wil het wel leeuwen, hè? Maar dat slaagt het net. Ik hoef net per se gelovig te wezen. Maar het zou handig wezen als je weet zo hoe het in elkaar steekt. De grote geheim van het leven. Ja. Ja, we scharen wat tot bestaan, we gaan delen en dus zie je het zo goed en leuk mogelijk te doen. Maar wat het al even doel had, wie voor mij ik nog een reden om te zitten, nou, ik hoe geen ben. Wat heeft het al even zin eigenlijk? Ja, het is heel leuk hier, daar ben ik dus heel dankbaar voor. Maar wat ze bij ondernemers zeggen, de why, waarom doen we dit? Ja, dat vind ik wel soms een beetje onbevredigend, zeg maar. Maar ja, aan de andere kant, als er een God is, ja, waarom had hij de brood maken? Nou ja, nee, daarom Dat is een soort vreemd systeem van... Daarom hebben wij toch een God of geloof of wat ik maar uitvoer. Omdat we die vragen zelf niet beantwoorden kunnen. Nee. Dus er is, en omdat we net omgaan kunnen met het vreselijke idee dat we daar gaan. En dat er dan niks en het is. besef ervan. Daarom leven mensen en beesten net. Want mensen binnen jennissen die het doodsbesef hebben.
En dat is een ondraaglijke gedachte. Ja. En ja, dan is het handig dat je er een soort paraplu boven hing kennen. Van, Zachte het landing. het staat allemaal in het teken van iets nog veel groters, Ja. wat wel oké is. Het wordt echt te gek, geloof me. Ja. Dus, Maar best wel bang voor de dingen? nee. Ik denk dat ik door te zeggen van nee. Ik bedoel, ik weet net dat ik later kwetsbaarder of ouder of dat het dichterbij komt. Maar volgens mij ben ik net bang voor de dingen. Hing het wel ontleven en intense... Ja. Ik wil ook helemaal naar de Nee. Nee. Absoluut net zelfs. Maar Simone de Beauvoir die had een boek geschreven, Alle mensen zijn sterfelijk. En dat gaat over Fosca. Fosca is de hoofdpersoon en Fosca is onsterfelijk. En die werd ergens geboren in het jaar 800 of zo ook. Voor de tijd van Karel de Grote. En Simone de Beauvoir die treft hem in, wanneer had ze het boek geschreven, Jontje 60 of zo. Dus dan is hij 1100 jaar oud en die man die kent naar de gaan. Nee. Die is onsterfelijk. En die is volkomen depressief. Want omdat hij net bang voor de deur hoeft te wezen, en omdat hij nooit dingen is, gaat hij dus alles relativeren. Ja. En als er ziek wordt hij helemaal net bang om neer te gaan. Hij doet alle risico's te nemen, want dan kan hem dan niks gebeuren. En uiteindelijk is dus dat besef, het feit dat we neer gaan, ergens een zegen. Want daardoor beleven we het leven intens en vielen we het intens. En misschien zit daar ergens het antwoord dat ik net bang ben voor de deur. Want ik weet wel dat ik deur ga en dat kan ik jood nog gebeuren. Maar het feit dat je dat vielen en bewust wezen, maakt het leven zo mooi. Of zo waardevol. Ja. Maakt het elke dag zo waardevol. Dus ik denk dat ik om die, daar ergens luidt, ben ik net bang voor de deur. Nee. Dus. Nee, ik denk dat jij er bang bent voor het proces. Of Het lijden. Ja. Het vreselijke lijden. Dat lijkt me echt verschrikkelijk. Mijn vrouw werkt met dementen, bejaarden. Nou, die aftakeling, het is echt verschrikkelijk. Ja. Hoe had ze dat voor? Mijn zus werkt er ook mee. En ik denk, ik heb wel werken met gehandicapten en autisten die het echt een zwaar leven hier. Dat is een struggle weer, maar dat het nooit weer beter wordt. En de momenten van contact vind ik altijd wel mooi. En dat als mijn zus de hoemai neemt, de dementeren en dan just dat er wat gebeurt. Ja. Maar ik vind wel dat je een heel soort energie en geduld aan moet. Ja, dat vind ik. Ja. Dat vind ik. Ja. Ik vind het heel knap. Ik zou het net kennen. Ja, dat is ook wel zo'n dom antwoord, maar ik denk dat ik dat net ken. Het zou mij te bot in onder de hoed kroepen. Ja. Maar dan vind ik het ook weer zwak dat ik eigenlijk van voort ren. En dan vind ik het dus knap dat er mensen binnen, Lucas zei, die dus dat wel kennen en doen. Je krijgt er ook van betalen dat je werk. Ja, en ik de waardering en net alleen van collega's, maar ik zei, was het ook veel maar die ondernemers in de congres en dat veel zei, maar deze mensen dat ze zeggen hoe je toch. Ja. Dus daar ergens luidt het antwoord in. Dat ze het om die reden volhouden kunnen. Of zelfs mooi vindt. Ze vindt het prachtig. Ja. En ik vind het geweldig dat er mensen binnen die dat doen en die dat ik prachtig vinden. Dus ik ben wel bang voor oortakeling. Ja, en ik vind het moment van verstjeren, de week bij mijn pakketje ben ik erbij. Echt onder mijn hand in een deerschenk in dingetje, draait dat om. Dat vond ik wel echt een heftig moment. En dat wordt net zo vaak, maar ja, ik vind het als het is mooi maken haast over. Nee. En dat je gewoon eens ziet voeten dat dat intreden is. En dat vond ik wel. Als je bij mijn stiefheid gebeurde dat in een meer wat traumatische setting met 2 ambulances voor de deur en reanimaties en zulke dingen. Daar was erbij? Nee, ik kwam wel eens thuis van het stappen. En toen is met me op overlopen en die zei dat komt net goed. Nee, die idee is heftig. Maar mijn paken wie dan een paar dagen al, lijkt plat en
toen jullie weer kwam ik de Del en toen zei hij nog gefeliciteerd en dan kon hij nog wel contact met zien. Maar je sjurre on Ian, zijn blik van ik weet dat dit de laatste dagen binnen. Nou, dat vond ik wel. Ik heb nog zwaar dat de muziek bij me in de kamer stier. Ja. En het mannenkoor, prachtige muziek. Maar dat klonk. En dan even nog de hol omheen. Maar ik denk, jeetje, dat is een iersem ding. Ja. Dat vind ik wel... En dan, ja. En hij heeft dan het hier door die nare ziektes en pine en morfine en... Nee, maar op dat moment ben je alleener dan alleen. Ja, denk ik wel. Dat heb ik hem beloofd en ik beloof bij jou en ik denk hij is vast angstig. Dus toen hij nog wat meer bij wie heb ik wel zijn van ja, weer echt gek op een spaak en ik heel fysiek met hem en tuut op een moelen en altijd. Dus dat heb ik toen ik wel zei, denk ja, ik kan me indenken. Ik zou me indenken kennen uit je ding en dat je denkt nou zit me naast me, maar als het me oorrekken is dit het zuiver al te volle, want je maakt er van de wereld los en in een hartje beet als dat. Dus je weet ik net dat je goed doet. Nee. Dat je in bij de holle beet of zoiets. Dus dat vond ik wel lastig. Van ja, wat wil Ian dan nog op dat stuit? Ja. Een aparte... ja. Misschien vindt hij het wel heel vervelend dat deel niet... je moet de handen op een haast. Ja, dat weet je dus net. En waarom wist je dat? Omdat je dat toevallig wist? Of binnen meer paken die erbij winnen? Of... Nee, maar mijn tante week erbij. En is Beppe zelf. Nee, ik ben wel heel... je hebt familie die bent praktisch. Mooi geënt, zeg maar, of mooi levend. En ik ben volle meer van dat. Omdat je misschien... ik hou gewoon heel erg van ze. Dus dan ik wie al wend om hem oor het hier te strikken, om hem te zitten, zeg maar. Dus dan... een grote katalysator wordt altijd wijzen, of net? Van die mensen om die heen. Dat is die... Nee, je viel soms gewoon... Of bij elkaar houden wordt. Of... Ja, maar als je dat geen moeite kost en je hebt een heel soort leefde te aan, omdat dat ik jong ha. Ja. Ik heb echt hele fijne herinneringen aan de spaken. Ja. Als er een lietse jongen zit, weet dat het wel de namen. Dan heb ik niks nog zijn. Dus, dus dan is het net dreig als iemand zoveel zonder worden, want die spaken weer die waren letterlijk wel heel emotioneel en mild en ik kan me wel eens heel weinig mooi herinneren en 4 te lang en toen waren die verkouden. Dat vond ik zo erg, weet je wel. Maar we hebben de mooiste laatste kuier weer een paar dagen van die verstjeren door de bij werken is hier opgegroeid. Prachtig simmen waar, zoals Joet. En dat hij zo in die BM klom ik en de hekboaten en daar wennen die. En dat weer een soort, trip down to memory lane. Letterlijk en figuurlijk. En hij houdt nu altijd met de hand, met gezicht beet en wat ik zie natuurlijk bemoelen en altijd heel beginnen en tot mijn stiefheid te degen wint ze er elke week en dan werd dat een soort van huidfiguur. Ja, dan zit er geen barrière tussen in je beetharen als je op dat stuit, nee. Dus dat wollen of zo, of dat is een soort haast dierlijk instinct, denk ik. Ja. Ik hoor eens om naar je verzorgers. Ja. Ik ga een foto van hem dat hij op een sliede zit en mijn zus die trouwt hem en ik look hem ontouw. Hey. Zo in de koster, in het kerk en dan nu de tuin achter de koster zijn. En dan zit je ook nog wel eens naar die foto. Ik denk, ja jongen, maar zij is het in het laatste gang met de rolstoel en een hele beetje cynische foto eigenlijk. Ja. Toen gingen we willen en de paken krijgen we net de fruit te krijgen en ja. Maar bist dat fysiek maar die ouders of ik vind het namelijk heel normaal, dus ik kan net alles bedenken. Zeg maar. Nee, maar ik bedoel dat ik net zozeer de fysieke kant, ja. Ik bedoel meer dat zo door de mantelzorg van die beppen, door hartstikke in paken tot het laatste moment vast. Dan neemt nou al die squam hem. Het draait heel erg bij die... Om leefde?
Ja. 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 Ja, dat lijkt me toch de beste grondstof vast aan een redelijk goddeloos bestaan verder. Ja. Toch? Ja, maar oké, maar 16... Ik please niemand. Nee, maar daarom broekte ik het woord katalysator ik even. Want het is correct alsof zo de verbinding bent tussen al die mensen. Of is dat omdat ik nou toevallig met hij zit te praten en dat ik mijn oor zit te praten, dat die een verbinding is tussen een orenschakel. Ja. Maar roept ze bij mij zo bot het gevoel op dat is toch, ja, die katalysator. Ik weet niet zo Beest. goed wat ik bij de chatting van katalysator iets... De verbinder. Ja. Degene die de boel bij elkaar houdt. Maar dat is sinds Job Cohen is dat een uitdrukking geworden bij een eigen leven. Maar ik bedoel dat eigenlijk heel positief. Nee, ik ben maar- net zozeer de verbinder, Nee. maar ja, hoe zou ik dat zeggen? Nou, bijvoorbeeld je niet bezig is om dat verbonden van mensen die het van elkaar houden Ja. in stand te houden. Nee. Nee? Nee, het is meer om bij wijze van spreken. Ik heb van mijn gevoel altijd bakken mijn leefde oer. Dus Ja? ja, en dat is me, nou ja, om met die uitdrukking maar te broeken, dat is me jong of zo. Ik had net het idee van, goh, nou jeetjes is, dat doe ik mijn beste, mooie eigen meditaties en dingen om als een soort doorgeefluik of verbinder of zo, maar ja, ik ken echt een heel soort leefde vele van mensen. Ik die ik nou maar correct ken of op mijn fietsje ik nog net echt vakantiewerk. En fietste ik de hele zomer van Blauwhuis naar Balzen, naar het Meerken, een medisch kinderdagverblijf, maar Ja. nou, gehandicapte ben. En dat vond ik echt heel bijzonder en fijn. En geen moeite kostte om op die groep zeg maar die ben om de gong te wezen. Vond ik heel leuk dat ze dat daar lieten, dat er gewoon een vrijwilliger weer. Van 14. Ja, maar ik omdat je dat ik echt wil waarom krijg. Het is net een eenzijdig iets. Dus ik viel me terug op haar manier terug mijn beppen geliefd. Bij Spaken wie dat volle meer woordeloos, maar meer in hoedje elkaar bejegenen. Maar als mem heb ik dat heel sterk. En ja, wij wennen te geren. Nou, dat is mystified verstoren. Ja, en die ken ik helemaal platkroepen, zeg maar. En daar bekijk ik echt hutje wezen als ik vind dat ze nou, dingen oorzaak in. Of wel. En zij is dat eigenlijk maar een heel soort meesken. Maar dat het ik was zinvol. Dus daarom dacht ik toen ik een stiefzoon kreeg. Ja. Van nou, dat slaagt het me wel. Ja. Maar dat voel al. Want dan moet het. Zo. Dat ik dacht, nou, ik heb zo'n groot hart. Ja. Kat in het bakkie. Ja. Maar dan, er zit volle meer druk op. Want het Ja. maakt leuk wees. Ik heb Ja. zelf een stiefheid aan. Daar heb ik nog volle meer respect voor haar. Mhm. Postuum. Mhm. Want die man die heel verbitterd en skiën. En die kreeg eerst wat famkes in huis. Ja. En nu heb ik pas in de gaten hoe lastig het is om iemand die het net eigen is, Ja. wel als eigen te behandelen. Ja. Dus ik het heus net al niet vanzelf. Ik voel mezelf wat oud voor mezelf. Dat ik denk, nou, ik ben toch altijd gewoon... Ja. Net dat ik elke keer zeg maar, ik ben net een allemans vriend, maar... Ik ken wel van mensen horen, zo. Ja. Ik denk, jeetje, wat bist nou eigenlijk een... Ja. dreig mokkel dat het hier Ja. op komt, ja. Hij ook gewoon ik net volle leefde waarom misschien. Nou, nee, want die ziet ik misschien nog een spanningen en Ja. jonkje van 6 en 8. Ja, die ik maar als enigst ben in zo'n stressvolle situatie, echt een vechtscheiding omgeven. Dus die vond die weer toen ik wat lastiger. Het is echt een hele leven leuke jongen. En nou heb ik die spanning ik net dat ik me helemaal enig ben. Ik nou ja, hij is heel een boffenmooi zien. Maar dat wie toen vol, heel moeilijk maar iets ja. Alles kwam heel correct. Ja. Als het een binnenlie is, dan viel hij er dat door, vond hij het net leuk. Ja. Ja. Als de goal scoorde, dan wie er ik net Dat vind bleef. ik net Dus dat leuk. is- Dat vind ik dus- wel goed. Nee.
Dus het gaat net altijd Nee. samen? Nee. Of in dat geval? Nee. Ik was goed, want dan denk je... Of dan denk je van, ja, volgens mij ben ik misschien wel aan het pleasen. Maar nee, bij hem... Ja. Dat is no pas goed, zeg maar. Ja, hè? Ja. Ja. Ik lees ik trouwens dat je meerdere band had, dat je ik een favoriet herkennen. Was dat nou voor mij? Ik ben best wel bang voor die... Klopt dat? Nee, ik krijg er maar in. Nou... Het is een hele gemene vraag, maar ik dacht van jeetje, dat is best regen had je dat had. Ik denk wel dat het kan. Maar ik kan naar eerder geweten zeggen dat ik denk dat wij dat net hebben. Maar je houdt natuurlijk wel dat je van een eigenschap een show waarvan je denkt van ja, dat vind ik toch jammer dat die eigenschap erin zit. Ja. Die het ooit net had. Ben je dan blij om binnen. En andersom. Dus Ja. de plus en de min van beide. Of het draaien in dit geval bij het draaien natuurlijk. Je show het wel. Ik ben net zingen. Ik vind het vrij, ik vind het een beetje een cliché, te makkelijk cliché. Ze zeggen van, oh, ze zijn dus alle draaien lekker dierbaar. En ze zijn alle draaien perfect of zo. Nee, Nee. mijn kinderen alle draaien hoor. Ja. Maar ze hebben alle draaien ik fantastische pluspunten. Ja, ja. En verschilt ik per leeftijdsfase. Die ene is op die leeftijd heel erg lastig en de andere is op die leeftijd Ja. heel erg lastig. En komt er op verschillende leeftijden komen ze weer doorheen. Er zit nou een moes in je hoes. Toch? In die hoes? Ja! Wat rempel? Sorry. Kijk nou! Hoi! Hebben we toch natuur? Oh, als ik Oh, wat een mooi beestje als is ik het. dit in een hoesje en zo zoek, dus heel... Dan ben ik echt een zeikmok om, maar dit ziet er wel weer heel leuk uit. Hij wordt zenuwachtig, vies net? Het is een prachtig beestje. En ik wat... Je, nog in de voet nog heeg, zie je toch? Wat is dat dan? Ja, ik in echt die pot nog heen. Nou ja, de famke van het landskip en boeten weer niet. Ik wil maar een stukje cheese voor die. Maar wat... Maar er ik een naam, hè? Wat is je nou aan het van? Is je nou... Denkt hij nou dat hij daarin het zo'n voortdoeken kent? Hé, hey, En voor het... is hij echt voort? Ja. Oh nee, daar komt hij, hè? Ja. Oh, je zegt even onder de rand zien. Maar hoop je nou dat hij weer komt of hoop je nou dat hij voort is? Nou, ik vind het wel grappig. Ik hier op kleuterskwallen, denk ik, in Den Helder. Gingen we één keer in Saffele tijd naar zo'n dieren... Ja. Nou, net een kinderboerderij, maar een soort plak met je beesten en hamsters. En Ja. dan hiek ik altijd zo'n jurk, mooi schortje en hiek dan een moes op. Vond ik fantastisch. En dus als ben vond ik het heel leuk. Ja. Maar, nou is men wit dat ik, maar als ik in een hoes een moes of ik heb wel gewoon in de studentenkamer in Ljouwert, heb ik één keer een moes jongen en toen heb ik de hele boel, ja, dat heb je als je dus via de gezonderheid ouder worden, Ja. heb ik geen verstand van klussen. Nee. Dus zie ik door de winkel, maar ik had de purspuiten. Ja. Net het idee dat ik uitzet is zo, de hele ranes is mij als een soort MacGyver helemaal dichttapen Ja, ja. en naar je oren kan dat je eruit zetten. Ik denk, die moes maakt net weg, hè? Ja. Goh. Ja. Mijn vriendin Sarah kent dan echt heel bij lietse beestjes en oh, koelie, die, wat is dat toch, dat meisje zo smelt bij. Het is toch eigenlijk een mooi beestje, hè? Voest Ja, dit maar moes. Dit wat beetje hysterisch. Hij had zo'n mooi kopje, zo'n mooi vormpje. En Oké. dat had iets moois, vind ik. Jou ik. Maar zij kan meestal ik mooi alle leefde foto's zien laten van hun kittens. Ja. En dan is het correct als ze... nou, dit kan zo zeggen. Bij BNR heb ik collega's die gaan aan katten. En collega's van het congresbureau die hier... En die liet een heel smeltend een foto zien van een jonge kitten. Ja. En ik zeg dan, nou, als wie ik Cruella. Ja, ik zei ja.
Ik zei, dat is gewoon een kat, ja? ze hebben hier helemaal slecht op dat beest. Ik ga net zo vol op mijn beesten nou. Nee, hè? Nee. Ja. Maar hij is heel lief. Ja, het is gewoon een kat. Het is gewoon zwart wie ding zaten. Nou, dat wie krekkers. Als wie ze krek met hem worden. En dan zei ik van, god, het is vast een hele lieve baby. Ja. Dat zou ik wel eens iets meer willen. Van beesten houden? Ja, want die ben ik pad van een tour. En als ik zo gek ben van het landschap en van de voegel in de lucht. Ja, krekken ze als hek net echt eeg voor de held van de schepping of zo. Ik denk, nou ja, het is maar een beest. Beste tuin vind ik altijd zo'n raarplak. Dat mag zo aan het worden. Nee? Ja. Nee. Denk Of je krijgt wel dat 20 jaar later krijgt dat op die bordjes. Dat kom ik nooit. Nooit met mij naar de dieren toe. Maar dan mag dus ik in bikini bij de randen van het zwembad zitten. Ja. Wat voor dingen haast toch die we van Misschien de vind je dat nog leuk, ik dan. Wij dan niet bij de band door de dierentuin. En op dat moment en bij de kinderboerderij. En dat vindt op dat moment vindt dat echt leuk. Oké. Want dat is namelijk helemaal mooi in de verwondering van het band. Ja. En dat is fantastisch. Echt weer. Dat zie ik gewoon weer. Echt weer. Ja, dat vind ik leuk. En dan best later wij hier in de vierde. En dan denk ik van jeetje, koek dat zijn mooi in. Weet je wel? Ja. Maar dat is het mooie. Ja. En dan zit er mijn leer, dan zit er in een worden in die bikini op een worden gasfields, bij een worden domme speelplas. Tussen kleuters met kurkjes om en maar en mooie plastic poeder, maar 2 bekertjes rijden erin. En dat vindt dan heerlijk. En dat vindt dan heerlijk. Ja, ik denk het wel. Kun je je nog steeds het voorstellen, hè? Nee. Maar het is wel, hoe heet het? Nou, dat toch bijna eigen dingen zien. Maar ik leer ook wel, wat ik misschien al zei van Stella van Gent, die mij zei, hoe ik dat verteld? Nee. Tenminste, ik hier de naam Stella van Gent. We hint laatst hoe dat ik dan zwanger ben. Ja. En Stella van Gent wethouder is niet en die ken mij als kofke. Ja. En ik had nooit gedacht dat jij zwanger zou worden. Of een baby zou krijgen. Nee, ik zelf ook niet. Maar ik zei, waarom heb jij het nooit gedacht? Ja, je blijft altijd in mijn hoofd 28. Als daar gewoon altijd wel een spring in het veld. En op een leuke manier zit maar verwonder je en boet je. En wat vond je ervan dat zij dat zei? Nou, ik dacht ik wel van dat rijd ik denk ik net kwijt. Want op zich hoe een bandje naar de vraat of elke dag op mij. Nou wauw, wat zitten we doen? Dat zit ik wel in mij. Ik denk net van nou, dat maken we maar net waan. Of ja, maar het huis is nog een chaos en maar we nou jong willen naar de speeltuin. Dus, ja, ik ben wel van nou hupsakee. Ja. Maar ik kende dus ik wel naar uitzien omdat nog meer dat je dus naar je moest kennen. Oh wauw, of op de kinderboerderij. Ja. Een guide. Ja. Dat je toch wel iets meer de waardering. Ja. Of bellen blazen, ik zoiets. Maar vind je het vreemd dat een oorzaak van god, dat ik nooit bij die tocht? Nee, want ik iets heb ik net dacht. Nee, ik geloof net dat ze bedoelde. Goh, de best oors een harteloze bitch. Ik net dacht dat zo'n werkreis zoest. Nee, maar meer van. Ja, de best zelf wat niet nog een famke. Dat zou eens met me, ik word het training 9. Ja, de best dat niet nog zo'n famke. Ja, ik denk, zolang ik dan de goede dag krijg. En waarom zou iedereen het van die? Want dat kleeft, maar misschien is het gewoon ik dom mooi omdat het lied van stik ben. Ja. Het kleeft natuurlijk wel een beetje aan die dat famke. Ik vind het wel fijn, een soort underdog positie. Ja? Ik kom zo vaak op plakken, maar ja, je testosteron guys in driedelig. Die dan zelf vaststellen, joort nog eigenlijk. En dus juist die man mekoor als een soort boquito's, mekoor ronsje en wie het langst. En ze je mij heel vaak niet hier doen, want ik sta dan nog van de regen. Ja. Ja, hallo, en die denken dat ze net een stagiair, dat dan weer net, maar nou ja, die zal wel een verslagje schreeuwen of zo. Ja. En wat doet u? Of wat doe jij? Ja. Ik lul de boel een beetje aan elkaar. En dan, en dan is het congres. En dan krijgen ze een foyertje.
Nou, net zoer of zo, maar gewoon, nou ja, of dan heb ik me inlezen. Dus ik, nou ja, maar goed, u heeft het over dat Duitse internationaal, of dat Duitse recht. Maar dat is al gewoon een half jaar zo. Dus just die man even denken. En, ja, het is eigenlijk wel een ideale positie. Ja. Volgens mij, hem lange man, de ik het lijst maar in hoor. Meestal gaan van lange man uit dat ze het al je wil weten. En dat ze in fucking control binnen en de leiding wil nemen. En dat gewoon meestal dat eigenlijk ik helemaal net noffelijk vind. Nee. Ik weet niet hoe ik meestal die bejegen, maar... Nou, dat bedoelt eigenlijk, lange mannen stellen vaak teleur en lietse vrouwen die verrassen vaak in positieve zin. Nee, maar ik ben heel blij dat er in die zin van mij net te volle verwachten wordt. Nou, en dan kijk ik me altijd... Ik zie het wel thuis, ja, ik ben maar een meisje, wist je hoor dat zo? Dus op school is die direct achter, als die uitkomt. Nou ja, of zo kijk ik wel eens velen. Ja. En echt nietig of zo. Ja. Lekker, weet je? Of als er een twappersoms bankstel is, ik kan erop sliepen. Dus, Oké, maar had je dan het gevoel dat juist zo'n underdog-positie is natuurlijk soms lekker, Ja. want de verwachtingen zijn niet zo hoog en kan alleen maar meevallen. Maar je moet eigenlijk altijd, dan mag het zien die driedelige boekito's, maar zie ik altijd weer op naar je bewijzen en het zien ik mag opboksen. niks, nee. En wat ik me goed daaruit had, dan doe ik me weer goed. En als je die mensen vanzelf denken, oh ja, oh god, ja, die... Ja, maar dat viel dan een beetje als een soort van zoete wraak. Maar... Nee, maar ik hoef me net te bewijzen zien hoe die man. Die zitten in een soort attitude of houding waarin dat heel gewoon is. Dat je steeds maar mooie soorten van bravoer en stieren nek en mooie dikke stropdas je positie verwerven matten. En dat is het voordeel wat je maar ergens in en daar binnen. I don't give a shit als ze maar steeds kennen van nou, die is inhoudelijk heel goed bezig en die had het gesprek goed dien. Ja, dan kan je al die testosterongeis kan je stellen worden. Maar ik vind de verbazing... Komt er een moord? Nee! Ik weet het net zeker, hè? Ik zeg hoor wat bewegen. Nee, serieus? Ik zeg wat bewegen. Maar het kan ik een moordvlinder geweest hebben wat... Nou, misschien... Nee, hij zit onder die stoel. Shit. Mag ik hem voor Helly? Nee. Of mag ik daar voor Helly? Ik schrik wie de pletter. Ken je het te hut Hij schrikt van daar, hij is nou voort. Oh jongens, viel de nacht en ik schreeuw al die natuur. Wat is dat toch? Een soort angsttherapie, maar gewoon zitten blijven. Dat is geweldig. Hij rent nou hier. Ja. Maar dan ben ik... Ik denk dat het is omdat zijn beest... Moest ook nog wat drinken of wat eten? Net dat ik die in gesprek als... die druiven daar. Misschien die doe ik helemaal niks. Ja, maar die druiven. Ja. Ik doe er het zies te nemen. We nemen helemaal druiven. Wat het is dat ik dan dat beest net... Nou ja, het is net mee, dus je weet net wat het hinnen gaat. Ja. Het kan samen uit een soort angst in je broekspiep of zo. Het is een soort oncontroleerbaar... Ik denk, wat is dat? Een hysterisch mokkel. Zit er hoe die testosterongeis te spreken? Psycho's, na. Oh. We hebben druiven, Ja. want dan was hij eten blijven. Oh ja, hoor, we kasten. Ik hallucineren en dan... Maar ik wil even terug hoe die dingen zijn. Ja. Maar ik ben ook nog even benieuwd naar hoe het lange man altijd bejegenen wordt. Want ik denk dat het effect dus ik wel eens om is. Maar ik goed, dat was het eerst. Ja, ik vind dat ook dat zo ervaar. Nee, ik weet echt niet dat ik dat zo ervaar. Dat mensen mij oors of een bepaalde verwachting had vanwege mijn lengte. Zo viel ik het net althans. Nee. Ik viel me net. Het enige voordeel van lengte vind ik. Dat je bij een concert staat, dat je wat door de massa heen kan. Ja. En dat jouwt mij rust. En dat straal je dan misschien ook wel uit. Ja. Omdat ik dus altijd het meer misschien... Ik zou dus net graag lieten wijzen willen. Omdat ik dan het gevoel... Als ik dan niet zo'n mensenmassa staan... Dan moet je erbij opklauteren of zo. Of je bent afhankelijk... Of in zekere zin kwetsbaarder. Omdat je
net het oerzicht hebben. Mhm. En ik vind het wel heel prettig, in alles in mijn leven, om het oerzicht te hebben. En letterlijk had ik dat soms door mijn lengte. Oké, ja. Dat vind ik wel heel prettig. Ja. Maar het is meer mijn eigen plezier wat ik heb van mijn lengte. Maar ik ga net zozeer, tenminste, ik viel het net zo. Nee. Dat mensen mij op een bepaalde manier bejegenen omdat ik lang ben. Maar ja, ik ben het doorwend en dat ben ik het doorwend als lidswijzer. Dus Nee. ik heb net zoveel referentie wat Nee. dat betreft. Nou, ik trof laatst een jongen die hier altijd volleybalt. En is een topsporter en die zit nooit in het bedrijfsleven. En die maken best wel wat heftige tijden mee. En die ziet in een relatie waarbij altijd dat famke echt het bloed onder de nagels wil hellen. Hè? En echt, nou ja. Oh, nou, weer in huis. Oh, dat was niet in. Nog een moes. Echt weer? Ja. Nou, ik bloot me hier voor de bureau, dat is wel wat. Ja, Ja. hij zit onder de bank. Ja. Oh ja, Komt u weer. is het hetzelfde? Weet je. Goed man. Het besprek was spannend. Ja, vind ik. Maar wij gingen we door. Toen spijt ze dat een little. Dan hij ze gewoon, hij die collega zei gewoon een poeder mijn moeder naar de las lid. Om te zien wat ik gebeurt. Maar goed. Zolang die een rot Oh ja. binnen vind ik het best. En die jongen zei van, Ja? de wet van mij, omdat hij zo lang is en ik zou binnenkomt als een soort rustige reus, Ja. dat hij het wel weet. Het is logischer dat ik in trainen uitbarst als Ja. die hele lange man maar zo'n heel kalme Of dat is ook holle. koddig en kittig Ja. onderin. Ja, Ja. Driftiger beest. ja, Nou, misschien ja, kan dat wel zoiets. doen. En hij vond dat wel eens lastig van, dat hem nooit vregen wordt van, of is dat wel eens lastig of is dat wel eens dreig? Nee ja, he's the man. Wat zei je laatst, Nikke weer? Oh ja, die hier een virtual reality camera op. Mhm. En in het werk wat ik doe vaak die congressen in de innovatie zo. En een collega of zo. En die hier dan, ze is niet aan achtbaan en dan staat dus dan juist op een groen. Ja. En het beeld is zo dat wat dichter op een groen ziet. En die zei werkelijk heel, invoelend tegen mij. Jeetje, wat zit er dan dicht op een groen? Ja, maar ik weet inderdaad net hoe het is om zijn grut te wezen. Bij een concert lijkt het me wel fijn, ja. Sommige mensen hun gedragen even hun lengte of zo hun lengte bepalen. Zoals de oorswijze als de langwijze zoals? Zoals die in werk. Zoals die in die werk. Ja, nou, wat ik altijd vaardig vind, omdat ik saliet ben, en dat is gewoon heel praktisch, kist tussen de regen terug. En ik kan midden in een sale staan zonder dat mensen het net meer sjorren, want ze sjorren wel om je heen. Ja. Zoals wat van die grapjes van de media, dus de sales zien de man van die Waldorf en Stettler, die neem ik ze altijd. Ja. Dat zie ik dan loert op. Ik zei, dames en heren, we gaan even naar de Waldorf en Stettler. Ik zei, you don't like the show. Ik zei, wat is er aan de hand? Je kan een heel soort zissen. Mijn aardig gezicht en wat zachtere stem. Op dat is iets best. En liedformaat. Omdat mensen denken, goh, wat een aardig famke, net een bedreiging. En dat broekst. Nou ja, laat ik het zo zeggen. Het zit me net in paad. De broekst het. Nee. Maar ik denk, de vraag wie van soort oortwezen als je 80 wezen zoest, dan denk ik dat dat van mensen, heel vaak als ik mensen in panels interview op kruk hechten en ik steer er nooit, ben ik lekker lang. Ja. Dus je voelt makkelijker. Ja. Dat je dan hoe mensen in een boertje mijn aardig postuur. Maar als zo stingend een interview doet op een podium, mooi zo'n 3D testosteron manager van 1,90 meter, die je natuurlijk voor de extratie nog eens zien. Ja. Nou mevrouwtje, weet je? Ja. Dus dat versterkt
echt heel bot het beeld van Oh, de arrogante man die op de rest van de wereld neerkijkt. Ik weet wel dat het zo is. En dat is hij bewust natuurlijk, want daar is die ervaring mee. Nou, wat het dan is als iemand echt volle langer is. Zie ik heel wel vaak hege haken op het podium. Want anders is het gewoon onpraktisch. Neem door elkaar wat druiven, want anders zit ik seminiertje op dit. Maar vaak kies Maar dat kan je ook wat Dello even de moe zien? Nee. Sorry. Maar dat je, wat zoek ze? Dat weet ik niet meer. Nee, dat niet door die moe. Sorry, ik leid die af. Mijn snelheid is blokkeerd. Dat is dan mooi een man volgens mij op het podium. Maar dan, als hij echt volle langer is... Wie is hij gehakt? Ja, diegene keer zich er ik wat ongemakkelijk bij vielen. Want ik ben vaak nog hele lange slungels in zo'n te grut pak. Dus vaak hel ik dezelfde angel eruit door te zien. En ik zei, dames en heren, dan heb ik vanochtend mijn allerhoogste hakken aangetrokken. En ik zei, ik heb hier nog een tennisarm. Ik zei, voortaan zal ik nog betere schoenen aantrekken. Nou, dan is het ijs gebroken. Ja, dan heet een grapkoor. Ja. Maar ja, ik denk wel dat ik meer ken of ik had iets zoiets van, nou ja, ik mag het thuis niet vragen, maar wat denkt u aan? Hè? Het beeld wat jezelf relativerende vragen. Hast je lang om ziekje matten om een soort van Marijke Roskamp te tongen? Nee. Nee? Nee, maar zo ben ik dus. Hoe? Heel iepen en... Maar ook fatsoenlijk. Volgens mij. Het is een soort van... ik probeer direct te wijzen, maar ik blijf wel fatsoenlijk. Ja, absoluut. Nou. Ja. En dat... Maar is dat een bewuste keuze? Ja, want ik vind het respectloos dat je dat oorzaakt. En daarom viel ik me net hier en daar op mijn plak. 2 dagen bij BNR wel, want dan... Ja, 2 dagen dat ging wel. Maar ik heb ook wel dat ik weekend achter elkaar presenteerde. En dan had ik mezelf alleen nog maar... Nou, heel leuk. Ik weet niet als het woord jet had, maar... Ik kan nog nooit als BNR, sorry. Ik rijd überhaupt weinig radio. En als ik, dan is de radio in. Maar goed. Maar ik weer redelijk, firma doorzaag. Want de hersteam managers en die moeten Dirk Oor kennen. Mm-hmm. En dan is hij ook media Maar dat weer een bepaalde kant van mij. Dus ik spit al die jaarverslagen terug. En dan zei ik, nou ja, ik lees op pagina 18 dat dat de internationale groei tegenvalt. Hoe kan dat? Ja. Nee, dat is een bepaald toontje die ze daar in de Rhône staat geweldig vinden. Mm-hmm. Daar is het woord bitchy een compliment. Ja. Dus de eerste keer dat ze mij zijn waard door de chef, dacht nou, dat is helemaal net zo leuk. Ja. Ik wil graag aardig voor of gewoon voor worden. En fatsoenlijk. En dan pak je ze zo lekker scherp en hard aan. En dat wien ik heel vaak de reacties die je kreeg als je ergens in het land wien. Van je trekt de duimschroeven en echt wel. Als meest een bullshit verkepen, zie ik dat ik. Ja. Of zeg nou, de zweetparels of de zweetdruppels parelen van uw voorhoofd. Volgens mij vindt het niet zo fijn om te praten over de koerswijziging. Dat is wel een soort van toontje daarvan dat ik dacht, die de bekje, gewies ding, wat het verdoel om deze man. Maar daar kreeg ik feedback op dat meesten dat scherpe interviews ben altijd spannend. Isha Meijer vind ik nog steeds geweldig om die oude tapes erom te luisteren. Ja, maar die heeft een beetje een boevenkop. En Willy Brood Verkeer had een ontzettende boevenkop. Ja. Dat was net een boevenkop. Nee, dus dat paste me ik net zo. Ik is een gebroek voor mij trots van. Juist omdat ik geen boevenkop heb, werkt het extra goed. Omdat ze makkelijker van me pikken of zo. Meesten zijn echt van alles. Die kregen ze een jaar later, zeg ik ze wel weer eens. Of hun collega. Het was in je sign, zijn CEO. Ik ben zojuist snoeihard gefileerd. Ik heb allemaal dingen gezegd waarvan ik had beloofd ze niet te zeggen. Maar ik vond het toch leuk. Nee, dat is een beetje Wat die stil wil, die ik wil lollen. Maar ik vond het te makkelijk om dat dan maar 4 dagen in de week. En denk ik, had ik dat op dat moment, maar die persoon die hier, maar die man,
ik als man naar die man. En ik zou precies dezelfde vragen stellen. En hem lieken het ompakken. En dan zou hij naar jou en zeggen van... ik ben snoeihard gefileerd. En ik denk dat hij erachteraan zei zo. En ik vond het niet leuk. Dat denk ik, omdat ik... daar zit ik aardig bij, dus dat scheelt, dat scheelt dan weer. Nee, maar dat is wat ik bedoel. Er zit natuurlijk een mooie kracht in het liedwezen. En dus onschuldig bijna onschuld uitstralen haast. En tegelijkertijd dat fileren kennen. Ja. Nee, dat werkt inderdaad goed. Ja. Maar daar weet ik net... ik denk nou om je het allergrootste op te wijzen of je moet terug Dat is net het grootste doel. Nee. Daar blijven we niet eens op hangen, hè, wat het grootste doel weer. Oh ja, wat zoest niet daar weet je. Daar bleef er maar op hameren dat mijn... hoe heet het? Poeder met snoepjes. Ja. Lietse momenten van impact op mensen een training te jagen. Maar dat is ten koste van de zuurstok. Ik vond dat mooi vergelijking van jezelf, die snoepjes in de zuurstok. Was nou de grote hap impact ha? Ja. Nou, zo wichtig vind ik mezelf net. Is misschien... Nee, hè? Nee. Echt zo? Nee. Op een lietse oppervlakte, maar mijn naasten, maar mijn familie, in een setting met 100 man, het kan ik toen maar wezen. Dus ik was maar dat zit zat dicht bij, ik zou zeggen bij het viewer in de zin van, dat zit in het centrum van ondernemers en maatschappelijke bewegingen en eigenlijk in het centrum van de maatschappij. Ja, maar ik beschouw je, hè? Ja. Dus meestal denk ik altijd, en Walter is ik journalist en die had volle meer een mening en die weet ik een soort. Dus die kan zeggen, ja, maar in jontje 60 dienen we dat ik al want. Maar dingen kan me wel uitzien. En het basisinkomen ben ik net voor. Maar wel voor de PvdA. Ik heb wel voor of 10 dingen wezen. Ja. Maar ik vind vaak dat er staan voor en 10 is, hè, nuanceerd. Ja. Dat ik net zo'n felle mening heb. Of ontzettend idealistisch gedreven iemand. Dus de meesten die de politiek ingaan, ik weet net wat voor beroepskeuzeprofiel was het van mijn gedachten naast, maar die meesten hebben vaak echt een enorme drive om een sector of en ik persoonlijk meesten genieten ervan om naar een netwerkborrel te gaan, op sneun ergens iets te iepen in mijn lint. Nou, ik heb een soort latente pleinvrees, dus ik zoek daar helemaal net. Ik zou een geweldige speech schreeuwen kunnen van iemand die het er lol aan had. Maar ik zou mezelf een soort opprikt veel of zo. Dus ja. Ik geloof net dat. Nou, en wat ik nog eens, misschien ken je wel iets. Misschien kies je wel een geweldige operatie, maar daar haast het nooit bezocht. Nou. Waarom net? Omdat ik het ken. Nee, dat wist net. Nee, dat weet ik niet. Ja, maar zijn er een heel soort dingen die mensen kennen, misschien. Ik hoofdcommunicatie wijzen, maar ja, die ik nou net de meeste aardig iets doen. Lekker het oorzezen. Maar ik ben nou, dit klinkt heel schoolmeesterig, maar ik zou het jammer vinden als dat grote onderwerp, die grote zuurstok, net pakt vanuit die overlevingsdrang van ik moet verschillende, ik moet een plan A, plan B, plan C hebben. Want als het groot ongeluk gebeurt, moet ik meer redden kennen. Dat is het ene onderdeel. En dat is, maar mijn aandachtspannen en dat is om die reden dus die aandacht verdeelt en dus die risico's prijst. Ja. En dat ten koste gaat van die focus op dat grote ding was eigenlijk best wat wankennis hoest en was misschien de capaciteit wel verhaast. Maar door dat maakt het weer afhankelijk van dat ene grote ding. Zijt de man die het 4 verschillende dingen doet. Ja. Dus ik weet waarom. Toch? Ja, nee, dat klopt. Schreeuwen, interviewen. Ik herken dat ik wel bij mezelf. Ik heb wel een focusprobleem. Is dat een focusprobleem? Ik heb een focusprobleem, maar ik wil die best wel vertellen. Ja? Maar ik wil eerst antwoord op mijn vraag. Ja, maar ik zeg het net als probleem. Nou, daarom
Ben ik alleen maar aan het visken. Ik weet ook net dat het een probleem is bij die. Nee, ik word net een probleem Maar is het, oppraten. nee, maar is het just ook als een probleem Ja. bij die? Ja. Waarom? Omdat het mij belemmert in mijn ontwikkeling op bepaalde dingen. Iets Ik concreets. zou een beter scroller wezen kunnen had ik me helemaal op scrollen focuste. Ik zou een beter documentairemaker wezen kunnen had ik me daar nog op focuste. Ik zou een beter regisseur of nou ja, alle dingen die ik doe wezen kunnen ook me daarop concentreren. En ik weet ook wel waarom ik dat net doe. Want? Omdat mijn kracht in die breedte zit en in het verbinden van die dingen. Dus ik snap die keuze uiteindelijk van mezelf wel, maar ik vind het wel jammer dat ik daarom net een Arno Grunberg ben of een Michiel van Erp ben. Of een, Ja. Dus die zuurstok die is er voor mij ook net. Nee. Als gevolg van mijn karakter. En die zuurstok is er bij ik net als gevolg van die karakter. En Maar is het dan omdat dan twijfels on in talent dat je denkt, nou, laat mij maar 4 dingen dan? Nou, maar die vraag heb ik mezelf natuurlijk ook gesteld. Dat weet ik eigenlijk net precies. Soms denk ik van, ik weet gewoon dat ik net Arno Grunberg ben. Dus ik moet dat ik net proberen. Dus het is juist heel goed om het in de breedte te zieken. En ik weet dat hij wel een kracht van mij laat. En misschien ben ik wel te snel verveeld in die zin. Als ik 3 maanden al mijn vrije tijd aan een boek zit te werken, dan vind ik het heerlijk om daarna weer even met jongere mensen iets te doen in het theater of zo. En ook dat we dingen en al dat gevecht met acteurs of met dat soort dingen, dan denk ik van dit nooit weer en je maar lekker boek schrijven. Ik denk dat een hele slechte, om minder schroewer wezen zoals dat je alleen nog schroewer zoekt. Ja, dat zou best kennen. Dat zou ik ook kennen. Want dan zit er een soort geïrriteerde... Getormenteerde, oude dwaas. Nou, dat zou best kennen. Nee hoor, dat denk ik. Ja. Dat je er net leuker op wordt. Nee, dat is weer. Maar nog helemaal me een beetje bij mijn vraag hoor. Oh. Zit dat survival mechanisme in je leven, zit hij dat net die focus in het paard? Nee, want ik hier de kans om mijn redelijke zekerheid, Nou, jarenlang bij Ja. BNR. ja. Ik wist ook van Jenny zoeken. Ja. Ik wist dat ik daar nog even zitten zoeken. Ja, en dat is een mooie rol in de maatschappij geweest als journaliste in die zin. Een bepaalde rol, ja. Een mooie rol. In een bepaalde kant. Nou, best een mooie rol voor de journalist is dat een mooie rol. En dan weet ik dat ik, als ik me daarop inzet hier, dat ik over een periode ik het nieuws presenteren zou. Of dan weet ik zelfs dat de nieuwspresentator van de media die nou mijn zwangerschapsverlof is, dat ik die vervangen hier. En dan is een radio in en dan is een nieuwsuur is klaar. Dat denken mensen altijd. Ja? Nee, ik vind radio in echt bokken saai. Ja? Ja. Nou, Maar hun praatjes en rubriekjes en BNR had er ook nog breed. maar maar even los van bij welk station Ja. of wat ik maar Ja. dan kist in een rechte lijn omheen. Ja, maar ik vind Maar dan nice. eerst in een horizontale lijn Nee, maar zitten. die focus weer dan, de eerste jaren nog alleen nog maar ondernemers. Ja. Dus dan treft maar één soort mensen. Mhm. En die hebben het idee dat ze de uitvinding van de eeuw DNA. Ja. En dat er maar één taal is en dat is de taal van focus, internationalisering. En nou, dan kist het hele bingo-kaart een stukje beleving naar de klanten toe, zeg maar. Dus dat is maar één kant. En dan zoek ik het nijsdwank in. En ik heb eens op een nijsredactie zitten en ik ken in een gesprek, ik hoort het nijs naar boven halen, altijd mat. Dus ik ken het, maar ik vind er eigenlijk geen zeker aan.
Want dat is net wat het leven om gaat. Dus ik kan dan wel focussen. Maar dan doe ik dat op een gebied wat ik wel beheers. Ja. En waarvan het mensen er zit een grote potentie. En ik kan nice lezen. Dat denk ik, nou, dat is ja. Ja. Of ik kies mij een tekst. Ik heb wat dingen van lezen, die ik nou net van tevoren zien. Breaking news. En als we de pingel starten, dan ga je dat lezen. En vertrouw mij maar. Nou. En dan hier worden koning in Mogadishu, weet je wel. Ja. Dus je kent het. Maar... Dat bevredigt net. Nee. Nee. Dus daar vond ik dat ik daar echt eerlijk in wezen moest. En dan net denken zelf van, nou ja, ik zie me eens even bewegen aan de vraag. Dat ik nice-lezer of nice-presentator wezen kan. Dat hikkerskoffer, dat ik dat dacht. Maar dan vul je iemand oors, zien, ideeën in oor. Oh, maar je kunt dit zo goed, waarom doe je dat niet? Ja, ik ken heel goed mijn autistische bijwerkje, dat hoor ik eerlijk te zeggen. Maar dat word ik net mijn hele leven doen. Dus ja, ik geloof dat meer mensen dwars zit. Van, oh, er zit zo'n potentie. Waarom doet er niks mee? En dat viel zelf net. Nou, ik vind het net oprecht. Want dan kies ik voor de ego-kant van kijk mij eens. Het is een apart verkiezing dat je BNR-presentator binnen, dan wil ik zo op alle fronten onkundigd. Ja. Net van dagvoorzitter Marijke Roskamp, die dat heel goed kan. Ja. Maar Marijke Roskamp van BNR, Ja. als een soort stempel van nou, Ja. in deze maatschappij als zeer hoog geacht. Ja. Nou, dat vind ik net, nee. Door mij dan een seeltje met 30 man in Leidschendam Voorburg. Waarvan dat ze zeggen, en wie ben jij? Prima. Ja? Ja, absoluut. Ook voor de komende 30 jaar? Ja. Ja, misschien al wel volle meer op de achtergrond. Ja. Dus nee, ik heb dan wel... Zullen we er binnen? Ja. Als er geen moes is. Zal ik eerst even zien dat hij er is? Ja, goed stampen. Volgens mij is hij eruit, maar ik zal wel even Ja, zien. volgens mij ik. Ik zal hem eerst even weg, maatje. Zo. Nee, hij is eruit, hè? Ja, hè? Ik zit nog even onder de bank. Ik zie hem net. Ik doe sowieso even een pis kwon doen. Want het wordt wel echt fris, ja. Ja, ik zit het warm nou ik even tegen van. Dan wist zeker dat hij moest er even in komen. Ja, ik giet er aan. Ja, even shit. Oh, wat is dat, ja, Nienke? En had ik hier een neiging om iets te mooi te zien? Er is altijd intermediair, hè? Ja. Ja, maar dat is nou wel... Ik scroll wel eens stikken. Ja. En bijvoorbeeld, ik zit nou... Ik ben een beetje belutsen bij een bureau in Rotterdam. Dat werk ik voor de Floriade, of werk het voor de Floriade. Ja. En hier ben ik mijn heel mooi zorgconcept. Ja. Volgens mij moet dat al nog dan een primeur worden, maar het gaat erom dat mensen sinds maar via een heel digitaal platform en dat wat keppel is een scherm in die huiskamer of zo. Ja. Ik zeg bij links van goh, je had boodschap nodig. Nou, waar kan dat even heli? Of studenten komen meal eten bij een vrouw van 70 die dat maakt. Ja. Nou, eigenlijk een soort van, we kunnen elkaar wel nooit verder helpen. Ja. En er zitten hele grote partijen achter. Grote technische partijen en projectontwikkelaars. Nou, dat vind ik dan wel leuk. En een mooie ontwikkeling. En als ik er ook bijvoorbeeld een artikel hoor, wat we dan richting de mediawestie horen van nou, deze kant giet het doet. Nou, dan heb je toch iets te maken met toch dat je de aandacht vestigen kan op zo'n mooi project. Dus ja, dan zit ik een hele dag te werkje aan een stik of zo. Dus ik,
Maar dan ben je heel erg belutsen als journalist of als dagvoorzitter bij vooral zeg maar sociale onderwerpen, sociaal-maatschappelijke onderwerpen. Ja, ik word echt hele financiële notaris. Oké, maar het leukste vind ik dat het door het armoedebeleid wordt zwaar gereageerd. Ja. En daar was net als een boek hoe schrijven. Een boek? Ik neem maar wat. Of een film hoe mooi uitzien. Ik lees nooit een boek en ik zie nooit een film. Nee? Nee, ik ben in die zin echt een cultuurbarbaar. Omdat ik geen zin in had, heb ik geen tijd voor haast. Ik maak jongens een heel soort rapporten altijd lezen. Ja? Van de orenduis, wat werk. Ja, ja. Dus ja, of die holle zit al vol. Maar ik heb geduld voor. Ik lees een soort in Blendel, een soort artikelen en grote interviews. Ja. En zo'n boek hoe Landschapspijn, dan lees ik daar wel de interviews over en het verhaal. Ja. Maar films of zo, ja, dat zie ik nooit in een man die het fictie schreeuwt. Maar ik heb echt eigenlijk, ik vind fictie... Maar een documentaire? Als het maar rationele non-fictie is, of zelfs dat niet? Ja, een documentaire. Ja, ik vind dat er al een heel soort mensen binnen die dat goed doen. Of Nee, ik heb nooit een neiging om meer mensen te laten. Dus ik deal wel... En is het net een neiging om iets te maken zien wat langer beklijft als Ian Die op zo'n podium of 10 minuten in de eter? Nee. Nee? Nee. Nee, maar het misschien wel te krijgen omdat ik leef bij DOI. Ja. Dus dat ik die DOI beklijft ben. Dan is het clear. Dan is het clear. Ja, hè? Ja, het is net een soort... samutten. Maar als bijvoorbeeld, Jantien de Boer, die is geïnteresseerd in dat onderwerp, die schrijft er artikelen over, die denkt op een gegeven moment van, hé, maar dit is zo groot en ik ga nou al maar zoveel mensen sprutsen. Ik ken er wel wat meer mee, dus die schrijft een boek. Ja. Nou komt ze bij algemeen mensen die te maken hebben met armoedebeleid en die spreekt ze op congressen en in debatten. Maar dan was het net een neiging om te denken van, goh, dit is zo groot en zo belangrijk vind ik dit. Ik ga hier eens een keer een documentaire hoe mooi zien over een boek hoe schrijven. Misschien omdat ik vind dat het nooit compleet is. Dus... Maar dan voor school is die achter... Nou, ik heb een streven naar compleetheid van. Daarom vond ik journalistiek op den duur ik net leuk. Want in 2 minuten of in 10 minuten het verhaal vertellen. Ja. Nou, je moet altijd concessies doen. Mm-hmm. Of er is wel een spreker, maar die is net beschikbaar. Ja. Dus vaak lezen dingen zo nuanceerd. En misschien dat Jantien, ik denk, ja, dit is in je boek. Mm-hmm. Maar ik heb hier tussen nou weer zoveel mensen sprutsen. Dit kan wel een tweede boek komen. Ja, ja zo. Ja. En daarom heb ik liever altijd gewoon of tafelsessies of jongen maar mensen waarbij je 3 of jou horen de tijd houden om onderwerp terug te werken. Net alleen nog maar 3 bestuurders in het panel, maar ik bewenners in het zeel. Ja, dan vind ik dat, en dat die goed ontwikkeld komen en dat ik goed uit herinhalen zeg maar wat de essentie is. Mm-hmm. Dan dat ik bepaal van, oh ja, ik interview die. Ja, nou ja, dat maakt het. Ja, die serie Wiemoen, heel mooi. Ja. Maar ja, er is vast nog meer over te vertellen en dan ja. Maar ik heb sowieso net de neiging om ja, dingen. Ik vond reportages mooi bij de radio vond ik heel mooi. Ja. En dan hiek ik echt, nou dan zie ik dat naast letten monteren, want dat moest goed en ik ken ik wel had ik zorg naar documentaires of lezen daar heb ik een proto van Sjoen, een teken van Libben. Ja. Mooi, hè, van Reinoud. Ja. Ja, het shot van een bedenkingsplaak werd langzaam de meesten inrennen. Ja, ik ben in die zin mediamaker genoeg om voor te zien van mooi maken of
bij bepaalde zaken. Maar mooi produceert. Dat zeggen wij thuis als Ja. twee mensen met de media. Als journalistenduo of mediaduo. Nou, ik denk daar wel een waardering verhaal. Ja. Ik vind wel de rechtbankverslagen, vind ik scherp observatievermogen. Mm-hmm. Maar daar kan ik van genieten dat het nog wat docht. Maar dat zou maar net in mij Nee, opkomen. Nee, misschien komt het nog eens, hè? Later als je groot bent. Ik zou hem stofzooien, want al dat zongen hier in de vlierbedekking, dat weet ik me net zin. Nou, dan kan ik ondertussen met mijn zwangere pens weer naar de wc. Best. Het is een soort pauzemoment. Dat is maar best zin in haast. Ja, jij zit klaar direct net bij die microfoon. Dost dat dus een soort huishouden? Ik denk dat mijn vrouw zou het van net. Nee. Dat is altijd mooi, het is gesteld. Nee, wij hebben wel een taakverdeling. Ik doe nooit de wask. Nee? Dat doet zij altijd echt. Dus daar kom ik net onder. Eten hier doen we beide. Zij meestal mag ik zeggen, ja, als het thuis is. En als ze net thuis is, dan nog ik dat. En wij hebben zo'n vaste regel van waar net eten zie je die maar de afwask in. Ja. Dus dat doe ik. Nou ja, in dat soort dingen doe ik wel al je maar. Ik doe alleen het net de wask. En ik ben wel zo'n trut die het de reguliere dingen doet, maar ik ga net het grote eeg van gewoon nog maar eens een keer opredden of zo. Nee. Dus als er één keer een band is in de kamer of wat ik maar, dan ben ik vaak net de eerste die dat zocht of die hem daarom stoort. Nee. Dus in die zin. Nou, vooral het tweede denk ik, als je het net door ons storen, dan heb ik net een neiging om het op te runnen. Nee. Nee. Alleen als mijn vrouw thuis komt en die zei van, hey, ik stoom me de wol aan en die gaat ermee aan de gang, dan doet hij dus meer dan ik op dat moment. Dus zo'n soort verdeling hebben we wel. Ja. Maar nee, ik zie rieten en ik stafzoog hier en ik was en dat soort dingen doe ik wel al, ja. Met liefde en met plezier zelfs. Want ik vind het echt leuk werk. werk. Een soort van routine te zien in de beweging. Ja, nou? Ja.
Het is zo heilig dat het hele ding beslaan is. Ja. Dit hele- Ja. Ja. Doe ik altijd ook onder de doek steen. En Walter een tos kapot. Altijd een hartje. Altijd romantisch. Oh, die best wel altijd kliemsk. romantisch. Ik heb hier een thee zitten. Ja, zal Nou. ik dat even doen? Nee, dat doe ik wel Eh, even. Wetter. ja, maar dat is bubbelwater. Oh, dat kun je wel er wel in, want toch? Ja? Ja, dan doen we het helemaal. Krijgen we bubbling tea. Is dat wat romantisch? Nee. Nou, dat is ook net. Ik vind van wel, maar Dat is ik het mooi. mij vaak zijn dat ik het net ben. Nee? Ik ben net van de hartjes tekening en dat soort dingen. Nee, Nee. dat ik net per se. Nee, ik ben ook net van de vaccinejochtjes. Maar wat dan wel? Nou, misschien ben ik dus inderdaad wel net romantisch. Maar wat ik romantisch vind, of wat ik de mooiste momenten vind van gezamenlijkheid, is de mooiste muziek opzetten. En het together. Jongens led in een donkere kamer, Ja, together, skimmerie. die muziek opzetten. En of een goed gesprek gaan of zonder woorden naar die muziekharkje. Ja, En dat zijn wel dingen die ik wil opzieken. ja. En dat vind ik romantischer als een vaccinejachtje op een badkamerrand Ja, ja. zetten. In die zin ben ik een jurk. Of een jurk ben ik een hark. Ja, ja. Ik ben ook net galant. Ik ben ook net charmant. En, Ik vind meestal niet heel charmant. Dan denk ik, wat een gladjakker. Er zit er wat achter of zo. Dus ja. die, maar... Ik vind ik wel een gebrek, mag ik zeggen, van mezelf. Ja, maar dat ga ik. Dat ik denk van ja, maar dat is vaak allemaal zo. Hotelgrijnzerig, Ja, zeg maar. Ja. ja, daar heb ik niets mee. Heb ik tegelezen trouwens? Of mag Ik denk die beker? Ja, maar die kunnen we wel thee drinken, toch? Niet de green glazen. Oh, ja, Of ja. vind je dat ik je een thee glazen? Jawel, ja. Nou, dat zou ik wel mijn leven kennen. Was dat ook thee? Alsjeblieft. Was dat sterrenmunt? Ja, dat is de enige smaak, denk ik. Zo net. Maar, wat zou ik nou zeggen? Ik vind het ergens wel jammer dat ik daar toch, omdat ik er altijd, ik ben er ook net mee opgegroeid. En ik ga er zelf altijd een soort van afkeer van horen, inderdaad. Van ja, dat is allemaal nep, dat is fake, daar gaat het niet om. Het echte is, nou ja, anders. Maar daardoor beheers ik die morens dus ik helemaal net goed. Ik ken ik net charmant of galant wezen. Nee. Want als ik mezelf nou op het moment dat ik zie een vrouw gewoon uit een soort van galantie is van goh, wat zie jij er goed uit of het zit Ja. hier. Dat vind ik mezelf zo'n lul, weet je wel? En eigenlijk denk ik van de slaat nergens op, want je kent dat best wel Iets sociaal verkeer. in zekere zin mienen, Ja, ook al had het een sociale betjutting. Ja. Maar toch had het wel een betjutting. Maar daar ben ik net goed in. Nee. Kist ik... Oh ja, als je iets vindt of zo, dan kun je het zeggen. Maar het hoeft ik net. Het is ik een soort van... wat ik wel eens lekker vind in Friesland. Ja. En Ja. dan in het westen, zeg maar zeggen. Ja. Een beetje dat kliemske haaien. Ja. Ja, dat is ik net. Nee. Dus, Fake Dus- flauwekul. ja. Ja. Maar aan de andere kant, als dat een moorders is en je kunt er niet aan meedoen, ben je soms ook een sukkel. Maar veel dat zo wel eens? Ja, soms wel. Ik film me soms echt wel een hork. Nou, een situatie. Als mensen in die moorders met elkaar omgaan, dan jek je kansloze af. Ik kan me net hebben denken waarbij dat gebeurt. Ik kan bijvoorbeeld ook net flitten met vrouwen. Nou, wees blij. Ja, Ja, maar Gelukkig. ergens vind ik dat ik wel jammer in de zin van...
net dat ik zo graag haar rode vrouwen versieren wil, maar dat ik dat spul totaal net beheers. Nou, het lijkt me heerlijk geruststellend dat ik die vrouw ben. Ja. Als ik die vrouw weer zei. Ja, in de zin van dat het lekker veilig is, want de kans dat er ongelukken gebeuren is niet zo groot. Maar, heerlijk. Nee, dat snap ik. Maar het is flirten. En ik had net over dat je vervolgens dat je in overspelsituaties belandt. Maar flirten en charmeren is natuurlijk wel een beetje het onderdeel van het spel van wat het leven ik leuk maakt kan. Weet je Nou, ik moet eerlijk zeggen, als ik dat, het feit dat je dit interview doorst, die mij ja zeggen. Ja. Als er een of andere, hoe zie ik dat zitten, nou, charmeur of. Ja. Dan zit je zo oor in een gesprek. Ja. Ik heb echt een scheidhekel om zulke types. Ik weet hoe ik ermee omga, maat. Maakt een geintje weer om, ben ik nog. Maar dat hele common sense ding, hoe dat flirten een soort functie had in de maatschappij. Of dat het gewoon is. Dat vind ik echt nergens op slaan. Nee. Ik vind, je mag een compliment. Ja, Walter en ik hebben een schoftagere werken bij BNR. En dan kwamen we hier op Nijs gewoon. En dan kon Walter wel gemeend zeggen omdat hij... mooie schoenen zeg. Ja. Tof. Ja, dan kun je gewoon een compliment doen als je dat kent. Ja. Maar ik ben blij dat hij net tot de beroepsgroep professionele charmeurs heeft. De kantoortuinen vol maar binnen. Ja. Dus ik vind het eigenlijk wel relaxed. Omdat ik ze vaker nog tref, denk ik, dit heeft, om Herman Vinkers maar te quoten, dat heeft zo'n jongen toch niet nodig. Nee, maar ik vind het... Ik weet net dat dit ding het wolf. Oh, dat wordt goed is al, maar... Ik geloof net dat hij warm is. Zit hij onder stroom? Hé, huisvrouwtje. Kist nog een hoe vaak had ik thuis dit door. Ik zeg er maar even niets van. Wat er nou nog naar indrukt worden? Ja, oh nee, dat is wel goed. Dat heb ik niet, ja. Nou, dan blok je nog even steen. Oké. Nee, god, wat wil ik daar nou zeggen? Ik vind het bijvoorbeeld wel leuk om er naar te gaan. Ik vind het leuk als ik bijvoorbeeld met een groep vrienden op stap ben. Yeah. En dat komt helemaal net zo vaak voor je. Maar een enkele keer kom je eens een keer op een, op een gelegenheid waarin er over en weer wat geflirt wordt. Yeah. En dan vind ik het leuk om te zien hoe mensen dat kennen en dat beheersen. Maar die mensen bent trouwd en al. Ja, maar het is soms helemaal net mijn doel om vreemd te gaan. Maar het is... Waarom dan? Gewoon... Why? Ja, dat snap ik echt niet. Nee? Nee, maar dat is dus mijn, aversie tegen mensen die dat nedergaan of... Ja? Ja, wat heeft dat voor doel? Je kan gewoon met elkaar omgaan. Ik bedoel, je kan met hele matenploegen vermengd, maar man en vrouw, die kan je ouwe hoeren. Maar waarom moet je flirten? Is dat een soort Sjen dat je nog een beetje in de merk lezen? Ja. Of dat die terugwijkende haargrenzen... Dat is toch uiteindelijk gewoon iets... ik zou bijna zeggen iets dierlijks in de zin van dat... mannen ze nou aan bewijzen moeten van hunzelf dat ze een vrouw veroveren kunnen. En dat vrouwen ze nou van hunzelf bewijzen moeten dat ze nog in de markt lezen. Waarom? Ja, nogmaals. Ja, maar nou rationaliseert hem stikken. Ik kan me dat echt oprecht overregen. Ja? Want ja, ik ken heus wel... hoe zie ik dat zeggen? Ik denk dat je vernemen kennen hoe het meest kan op je reageren als je 34 binnen of wat je 60 binnen. En dat oors is. Ja. Maar ik hoor net van oren meesken de flirtfeedback had ik er nog dat door. Dat is eigenlijk raar dat je... Dan hebben we het over hoe zelfvertrouwen hand en over heel dan cent wezen met jezelf. En wat je dan nog ergens in een verschaald bieren setting, wat je dan van een vreemde vrouw nog een blik krijgt dat je denkt, mijn karma doet het nog.
Ik vind dat heel sneu of zo. Als je dat nodig hebt en als je dat echt nodig hebt en dan het zonder kennen, is dat misschien sneu. Maar je kan niks zitten van het. Maar nogmaals, ik praat ook in de vreemde, want ik beheers hetzelfde als ik net. Oh, best blij. En nee, maar Er wist niks. in zekere zin ben ik daar wel blij om. En Ja. wist ik net zo bot. Nee, maar aan de andere kant zorg ik hoe het mensen om je heen. En je kent ze al je trots redeneren, misschien is dat sneu als ze die bevestiging nodig hebben. Maar ik zorg hoe mensen daarvan genieten kennen, gewoon van het speeltje. Ik vind het om te zien vind ik een interessant speeltje. Ik vind het interessant om een groep van 100 mensen in een worden feestsales dingen zorgen. Hoe dat werkt, hoe er sommige mannen in steden binnen om heel makkelijk even naar hier en dat je dan weer ziet hoe sommige vrouwen daar weer op reageren en dat ik weer heel makkelijk daarin. En die doos vind ik leuk om te zien. Ja, ik vind het leuk. En vind ik het soms jammer dat ik dat totaal net beheers. Totaal net. En per saldo ben ik daar misschien net rouwig om, want ik ben eigenlijk helemaal mooi niet eens van het gaat helemaal nergens over en het is volle mooie dat je zit maar op een eerlijke en integere manier mooi met elkaar omgaan. Ja. Vind ik al direct. Maar eigenlijk dat. Ik denk van maar het is toch een spultje. Krijg als stratego, als je dat net kennen, dat is ook wel leuk uit het wel kennen. Ja, misschien zeg ik het net zo vol als een speeltje, maar meer als een soort makker van de meest, dat we dat neder gaan, zeg maar. Maar dat is ik bij mijn angst dat dat dan... Tot ongelukken leidt. Ja, maar sowieso als je mentaal al dwaande binnen om een orenvrouw te overtuigen van het feit dat je jou heel leuk binnen, en dat is net jouw eigen vrouw, dan ben ik daar redelijk ouderwets in. Dan denk ik, lamzak, waarom is dat... Ja, dat vind ik dan mentaal vreemd gaan. Maar daar ben ik redelijk fier in. Denk ik, omdat ik altijd denk van, oh man, geef voort of liegen. Of... Ja, ik hou van oude hoeren en een grapmaatje. En er zitten wel eens meesten in de cel die er, weet ik veel, 54 binnen. En die willen dan wat zeggen. Dus ik wacht even mensen, er lonkt een man na, maar dat overkomt me niet zo vaak even naar je toe. Gewoon een grapje oer. Oh, de wijft die naar mij. Maar ja, ik vind het toch wel een soort... laat ik het zo zeggen. Ik hoop je dat we het thuis zo leuk en spannend genoeg maken kennen. Dat in je derde al opmaakt van... oh, ik ben wel leuk genoeg. Dus, en dat we... Wij hebben altijd de grap bij BNR. Want ze kennen ons beiden dan wel. Ik ben ooit begonnen, ik vreeg je Walter elke dag verkering. Wil je vandaag, we starten als vrijgezellen, wil je vandaag verkering? Ja, ik wil vandaag wel verkering. Of ergens op een middag. Wil je misschien ook extra intense verkering vandaag? Zulke grapjes is maar. Maar wij hebben dus gehoord dat ik hem een berichtje stuurde. Hé, wereldburger, het is vandaag Maleisische massagedag. Moeten we daar iets mee? Moeten we niet solidair zijn met die mensen en dat ook gaan vieren? Ja. Ja. Dus zeg maar die kunst van dat heen en weer flirten of je een beetje veroveren of zo. Ja, ik vind dat al gewoon leuk om dat... Maar in eigen te doen. Ja. Of de leuk uit te zien of de... Hoe heet het? Een zaak bent erin en het is, wat vind je mooi? En dan trek ik dat vanavond aan. Ja, volgens mij kun je dan een soort... En dan ben ik altijd nog wel benieuwd, doordat ik altijd 60 ben. Dus, Gaat dat? Ja. Ik doe namelijk lekker niks. Nee. Ik doe dus ik net zo volle dus. En wat denk je dan, of hoe reageer je erop als een man met begint te flirten? Ik heb dat net, maar ik ben gewoon, ik hou hoer op maar iedereen, dus ongeacht. Ja, maar de flirt ik wel eens in natuurlijk. Oh ja, en sinds me in deze verhaal van congressen vind een man het altijd heel nieuwsgierig
dat ik ergens de leiding voor heb, dat ik ze fileer. Hè? Ja, en dan zit er ook wel wat van die testosteron driedelig pakjes tussen die dan graag, ik al eens van hunzelf bewijzen willen dat ze daar ook in de boezem sterker kennen. Ja, daar hebben we eens een peer van mij maken. Waarvan dat ik eerst dat die denk, nou volgens mij heb ik dit verkeerd begrepen. En dan zei het Walter al lang, dus deze man die stuurt dit. Ja. Nou zit Walter, die wil snoeiharde seks. Dus ik, Ja. Maar volgens mij maakt hij gewoon een grapje. Ja. Maar dan blikt dat toch inderdaad, zat er weer, door de giet er bij mij dan net in. En ik denk wel dat het dan, en omdat ik zo onzeker binnen mezelf heel lelijk vind, of net heel knap altijd, denk ik al, hè? Dan zuiver denk je, heb ik dat nou goed, zo? Dus je voelt je wel vereerd. Maar dat maakt het eigenlijk binnen een paar ogenblikken plak van een soort walging. Als je die namen dan opziet op Facebook en zeggen dat die kerel het waar bij had. Ja. Ja, dat vind ik verschrikkelijk. Ja. Dus nee, daar geniet ik net zo van, omdat ik ooit bevestigd word in het feit dat allemaal hetzelfde binnen. Maar bij BNR hebben wij... En als het nou dan ken ik eens een keer een vrijgezellenman tussen zitten. Ja. Dus die had... die doet niks verkeerds in die zin. Nee, dus nou ja, oké dan. En je had het net een goed gevoel dat ik van, wat leuk dat er meer mannen zijn op de wereld die het mij nog wel zitten joggen. Nee. Nee? Nee, omdat het niet zo helder is naar alles wat we mooi maken. Het is me jij er wel ook aan, als ik in orenrelaties zie het. En dan reageer ik daar wel eens op en nou, ik doe net vreemd. Maar dan ben ik daar wel vatbaar voor. Mm-hmm. Maar dat wie omdat ik die relatie al dacht van nou, dit gaat niet helemaal goed. Nee. Maar in dit geval wil ik dat zo puur mogelijk houden en al enig gevoel van een soort opwinding van iemand oors. Ik denk, nou, het hoeft net. Of dat. Nee. Waarbij had ik dus wel heel vrij ben met eier orenman. Want ik tref een soort man niet werk. En zij vrij had ik begeleid met Reinoud, rits maak, WhatsApp. Dat door wel dus hele leven. En zij vrij en Walter kent mij net oor, dus dat ik zijn eigen meesken WhatsApp kostuum, mijn x'je erachter. Ja. Of Felice of dikke knuffel. Ja. Omdat ik altijd als haar fysiek communiceer. Ja. Dus hij weet dan dat ik zoks stuur. Ja. Dat werkelijk zo bedoeld is. Hè? Ja. Als Walter zoks sturen zo, dan heb je er een probleem. Want hij is volle formeler. Ja. Dus ik weet van hem dat hij heus wel een compliment maakt zich in. En het is wel zo dat hij zei, ja, ik zie wel eens iemand dat ik denk, ja, die is wel knap. Ja. Maar als hij niet keer liefs of x'jes, dan weet ik dat toch mijn orenbedoelings is. Ja. Omdat hij wat, ja, ik vind dat wel fijn, een beetje formeler is. En Ja. wij hebben wel collega's aan bij BNR die dan op een redactie grappen maken van, goh, zou je deze doen? Ik zeg, sorry? Ja. Meestal die dan krijgt Rijwijk Vlien trouwt binnen. Ja. Wat is dit voor rare... Ja, daar kan ik wel eens heel triest van worden. Maar dat is meer omdat je gewoon bang bent. Is er dan nergens meer gewoon dat het oké is om mooi in te gaan of zo? Ja. Ja. Dus nee, dat hele flirten, nee. En wat ik zie is, ja, misschien zie je, ja, maar jij flirt ook wel. Ik hoor gewoon. Ja. Maar omdat mensen menen dat ik dat alleen nog bij hun doe, Ja. denken ze van, oh, dat is, ja, niet heel fier. Ja. Ik word ik hele scheve grappen hoe seks. Maar toch zien iedereen en ik. Ja. Dus ja, maar misschien vatten die mensen dat dan op als Dat zou kennen. hele vrijpostige flirterij. En dat ze dat dan weer net in de gaten haast, dat Nee. dat zo opvat wordt. Nee. Dat kan. Ja. Ja. Maar ik door al eigen gesprekken met mensen dat ik daar redelijk zwart wit in denk en ja, de wet ook met zin wel, dus ik vind het gewoon zo. Mm-hmm. Maar de makkelijkheid bij mij had man of vrouw die praten en oorsom is een hele, ja, als ik dat zeggen,
gedurfde taal. Mhm. Ja, dat vind ik eigenlijk jammer. Ja. Wat denk je? Ik denk dat ik... nee, ik ontkom er net om. Maar eigenlijk word ik het net... Want ik begin het haast flauw te vinden. Maar het had samen die verlatingsangst te maken. Het had samen die jeugd te maken. Ja. Maar dat vind ik dan zit ik hier weer als alweer... Oh, hey, de psycholoog die heeft het ook weer gevonden, hoor. Ja. Dus dat wou ik eigenlijk net. Maar dat is overduidelijk. Dit is doordrongen van wat er in de jeugd gebeurd is. Als dat net gebeurt wie, dan is het al heel oors. Je misschien een keer stien. Baalt er net van soms. Dan denk ik van... Terwijl eerst zo'n stomme actie van mijn hart. Of ik weet niet dat het een actie was, maar in ieder geval... Daardoor is mijn hele leven en de hele manier waarop dat ik in relaties en verbanden stingen, is dat toch bepaald. Ja. Ja, en ik nog wel terug hoe het onze beginjaren dus in een relatie wien, waarbij had ik dus net het hele verhaal jaren of zeg maar alle eerlijke dingen. Dat toch ik wel, dus dat het wel een soort stereospoor lutsen. Ja. En Walter had ik wel zo van, ja, maar hoe kun je dan een relatie met mij houden als je dan zo wantrouwend bent? Ja. Wils altijd dus net die oor vreemd gaan, hè? Dus dat doe ik weer, zo zie ik het net doen. Maar dat is omdat ik wel vind dat wij zo'n bijzondere relatie hebben, dat ik dat net op jou wil. Maar dus wel het moeilijk vind om ik denk altijd tussen ons uitgaan zoek me ik net weer aan een oor verbinden. Misschien zoek dan wel elke week een mooi iemand ooit in de discotheek staan, want dan dat ken ik. Maar ik geloof net dat ik me dan best gauw aan in vast klinken zo. Maar de vraag wie baalt ervan, dat dit in leven zo bepaalt. Ja, ik baal ervan omdat ik over een heel soort dingen heel vrij denk. Ja. En elke ding is meestelijk en had zijn meestelijke kanten. Dus als ik in mijn rintje hoe strijd en denk, nou, dit is best een goede kont van een vrouw. Ja, dan is de kans groot dat Walter dat vast ik moet denken zal. Maar alleen nog dat al vind ik dan heel eng, want ja, het feit dat iemand dan misschien mooier is of leuker, vind ik al heel spannend. Van oei, ben ik dan wel de leukste? En dat nou nog wel, maar om 20 jaar, hoe gaat het ook dan? Het voordeel is dus dat ik pedal leef, dus ik maak het net meer heel wat zwaarder genoeg de lange tijd. Maar ik zou willen dat ik hoe los en hoe relaxed dat ik over een heel soort zaken denk. Derk, gunnend en vrij in denken zo. Maar ja, dat is net het geval. En dan kun je dan heel lang bij stilstaan. Of je kunt af en toe de les van haar dat opspelen, dat eerlijk zeggen. Deroha en we verder gaan. Nou, door mij dan maar dat laatste, want door is dan misgun ik mezelf een hele geweldige relatie op zich. Maar ja, ik vind ik in maar volgens mij viel het elke dag. Ja, het is het DNA van die manier waarop we zo in deze relatie, maar ik eigenlijk alle relaties maar die omgeving bepaalt. Nou, net. Nee, ik heb gewoon een redelijk stellige mening over dat mensen het heel bijzonder vinden, maar dat ze die in het troffen hebben. Ja. En daar iets meer de focus op lezen mooie in steeds van lees ik goed in een merk. Want die vraag is heel dan net van belang. Want haast een geweldige man of vrouw. Dus ik ben redelijk stellig in hoeverre had je nou over een sjurren of ja, dat heb ik dus wel. En dat is ook misschien iets relaxter hoe denken willen. En ik vind wel fantastisch hoe mensen een ieper relatie herkennen. En die het me kon gunnen van ja, nee, die giet ik eens een keer maar een oor. Maar wat wij hebben is zo bijzonder. Dat vind ik machtig. Ik denk nou, de hele vrouw in een king size bed met elkaar. Schitterend eigenlijk. Maar ik weet dat mijn krampachtige denken over verlatingsangst luidt er wel heel veel voor. Ja.
Maar ik kan me wel indenken dat mensen zou leven. Ja. Ze hebben maar in je leven. Ja. Nou ja, waarom moet je je dan behouden? Ja. Ja. Maar ik tref net zoveel mensen die dat goed horen. Nee. Want er komt altijd ergens jaloezie of... Ja. Ik weet niet als het al mensen kiest, maar ik tref wel eens Nee, mensen net die van dat- daarbij. Je wil van je RSC'en, maar Ja. dat is te vier voort om daar echt een idee bij te hebben dat dat zeg maar goed werkt of Mhm. net. Nee, in mijn nabijomgeving zit ze net. Nee. Tenminste net in de zin van helemaal iepen en nee. Nee. En volgens mij had het ik te krijgen, maar hoe dat je kiezen om nou in te zien als de persoon bij mij uit je dat graag wilde. Hè? Er zit een soort uitvoering in. Mhm. En ik vind te vaak, wij zitten wel eens zo'n veske van een cabaretier, we nemen de naam kwijt. Ik zou zo graag eens, nou ja, dan komt er, maar dat mag niet, van mijn vriendin. En dat Walter ken je. Jonk dat wel eens. Ja. Ik zou zo graag eens Bach willen draaien. Maar, en wij doen dat wel eens van de graap. Maar ik vind dat heel soort meesken. Ze zeggen, nou ja, mijn vrouw die... of nou, dat moeten we thuis maar eens even besjen. Of dat hele... Of een beetje, dat mopperie op mijn koor. Of het huwelijk als een soort van, nou ja... Ja, als je dan iemand trouwt binnen, dan... Ja. Ja, wat dan? Lamlul, doe er dan wat aan. Ja. Dat stoort me wel. Maar dan geeft wel uit van altijd een soort van maakbaarheid van als je maar genoeg je best doet, dan kan het altijd goed bij zijn. Nou, ik vind wel... Ik kan me best voorstellen dat het soms echt niet meer werkt, dat je echt maar gauw uit elkaar in moet. Zeker. Ja, maar ik vind wel dat mensen er een soort ontwikkeling om het volle leuker te houden. Of je hebt te brekken van... weet ik veel wat. Nou ja, ik ben 3 maanden lang ziek en is vaak misselijk. Nou, die elke dag intimiteit met dregen put. Is De waar. koffie, dat slagen al krijgt. Ja, precies. Ja. Maar dat benjem ik dan wel, zonder dat er angst in zit eerst. Mhm. Maar zit goh, zullen we de morgen anders de wekker even wat eerder zetten? Want ik vind het wel fijn om even aan je te zitten. Ja. Dus ik ben er wel alert op van ja, uit elkaar groeien, die kans is veel groter als dat je bij elkaar blijft. Ja. Dus als je dan wat dingen dwang kunnen om dat leuk te houden. Ja. Of wat je denkt, nou ja, joh, als jij dit leuk vindt, nou ja, dan doen we dat. Als jij dat spannend vindt. Zo, ja, dan denk ik wel dat je deze soort viering komen als... Ja, we doen het 1 keer of 1,7 keer in de week. En we lezen in al deze magazines dat dat gemiddeld is. Nou ja. Ja, klaar. Ja. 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 De maakbaarheid dus. Je kunt het goed maken. Ja. Ja. Als dat je instelling is van... Ik weet niet hoe zo daarop denkt. Ja, ik denk dat ik het daar wel mee eens ben. Ik denk dat... Maar ik zag echt wel hoe moeilijk dat soms wezen kan om dat altijd vol te houden. Maar ik geloof grif dat het de sleutel altijd bij die eigen vermogen ligt om daar doorheen te komen. Ja. En in die zin ligt ook heel erg in die maakbaarheid. Maar ik kan me ook voorstellen dat op een gegeven moment echt niet meer kan. En dan moet je dat dan ik maar besluiten. Zeker, ja. Maar ik ga net volle mooi het gemopper van nou het is niet veel meer, maar Nee. nou, laat maar. Ja. Ja. Nee. Daar heeft het leven een correcte kwaad van. Ja. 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 En hoe doe je dat? Dat je draaien bijna en... zonder vaccine lachjes door het leven gaan? Ja, ook nog zonder vaccine leegjes. Nou, een hele belangrijke vind ik om het leven in zijn algemeenheid samen. En daar komt intimiteit er eigenlijk automatisch bij. Perspectiefje aan te blijven. Ja. Maar misschien is dat wel mijn mantra. Ik weet net dat het een algemeenheid is, ja, of dat het toch mijn, hoe ik in elkaar zit, kom. Je moet perspectief houden in de zin van een doel of een vooruitgang. Op het moment dat er stilstand komt in je gewone leven, Ja.
dan komt die stilstand ook in je intimiteit en in je seks en in je spanning en al die andere dingen. Dus je moet altijd naar je dingen zie je in je leven, naar je komst en naar je perspectieven. Ja, want dat maakt het de oren aantrekkelijk en eigenlijk tot een soort nije persoon. Of. Ja. Hè? Ja, daardoor kun je altijd wat ontdekken blijven in die oren en ook in jezelf en kun je gezamenlijk dingen ontdekken blijven. Ja, daar ergens zit het. En, want dat het goed is, verhoor je of ontwikkel je, dus dan... Ja. Maar goed, wat we jongen jaar doorheen, als dat net te jaren slaagt, en dat hij je soms, dan stagneert ik dat gezamenlijke perspectief. Dan heb je net meer een gezamenlijk perspectief, hij heeft verschillend perspectief. Of ja, heb ik geen perspectief. En dat vind je meestal onttrekkelijk die dezelfde energie hebben. Ja. In elk geval, dan valt er in elkaar even net zoveel te ontdekken. Nee. En als er in elkaar net zoveel valt te ontdekken, dan wordt het lastig. Dus je moet altijd zorgen dat je eigenlijk dat je zelf spannend genoeg blijft dat er oor wat in die ontdekken blijven kan. Zoiets. Ja. En dat moet je proberen hand in hand te doen. Ja. Maar dat biedt dus eigenlijk al heel wat facetten bij elkaar. Voordat dat vaccine nog eens een keer omgeeft. Eerst 3 uur 's nachts. Ja, maar daar zou ik dus niks in. Letterlijk net in vaccinelichtjes. Ik net als oplossing daar om het daar dan op zeg maar, een beetje spannend te houden. Nee. Het is bij mij echt altijd wel een soort van totaalbeeld. Het hele leven met elkaar de moeite waard wezen. En misschien dat ik daarom net niks mooie vaccinelichtjes heb. Nou is dit wel een heel fel jacht. Ik hoop dat ze thuis wel iets stemmiger haast om... soort. Maar deze kan ik dimd worden. Hadden wij dat maar Loet gaan roepen, dan ging ze aan het zelf zachter. Ja, giet dat zo? Ja, dat weet ik niet. Probeer het maar eens. Ja, is je zo? Jeetje. Nou had ik natuurlijk deze nog. Ja. dat neem je dan geïnstrueerd. Van, wat die jachtjes kan ik hoor. Vaccine die jachtjes ik nog. Oh, schitterend. We hebben het daarover een kamer op, want het ben een beetje van die operatielampen. Ja. En, maar wij zijn er heel blij mee, want voor hierin van die volle grotere bakken, die volle meer in het zicht hangen, en werd ik zelf in Holland iedere keer nog stond. Oh ja, nee, dat is niks. Dus ik vind deze al een uitkomst, moet ik zeggen. Ja. Maar dat meisje ze was thuis bevallen in het ziekenhuis. En ik ga me daar eens in verdiepen. En ik zei, zat in het beschreven boek weer, ik lees nou wel boeken, weer van... Maar die indenken dat steeds maar iets onder zijn lampen komt, de size van, een systeemplafond en een geruite beker koffie. Ja. En dat dan iemand je zei, nou, en dan hier of 5 minuten seks, we komen zo weer. Mijn stagiair erbij trouwens. En nog in dit mooie short. Ja. Ik denk, ja jeetje, daar hebben we helemaal dus geen verlet van. Nee. Ik denk, dan hebben we thuis. Ja. Maar de vaccine lach je doen. Ja. Dus het kind al zweefverhogend. Ja, dat is eigenlijk ook zo. Nou ja, en je beeld komt er iets beter in uit dat je, net een bouwvakkerslamp in mijn oren op haar. Nee, dat was helemaal gelijk. Tuurlijk, een fort en poeder van 100 keepje. Waar is Bart op man niet te mooi? Ja, die is zeker vaccinereacties. Ja, die sliept wat langer uit. Oh god. Ja. En we sturen elkaar, Walter is er ook goed in. Wil ik naar lange mails of brieven. Ja. Maar wij ben ik net alle jaren bij elkaar, hè? Nee. Dus ik ben wel eens in Friesland, dat hij in Rotterdam is. Ja. Dus dat helpt ik nog, denk ik. Ja. Dat je denkt, verrek, nou is het wel koud en... Dat je nog naar elkaar verlangen kan, omdat hij er niet is, die hoor. Ja. Ja. Ga ik nou nog gewoon vergeten, want dan maak ik natuurlijk... Hoe vies deze keersen? Ja, die ben helemaal snolten van de zinnen. Ja.
Ja. Nou, ik vind het wel kunstig. Ja, vond ik ook. Dat Ja. ik wel iets moois dingen. Maar dan drippen ze op die mooie Ja, dus stofzogende tapijt. nou, als we zo'n stekken willen, dan maar we even Maar ik vind de konten er even afsnijden, zeg maar. Ik vind die klauwen hoe die kjessen wel bijzonder, laat ik het zo zeggen. Eigenlijk vind ze niks. Nee. Oh. Maar dat is omdat ik bij vogels, ik vind ze in de loft mooi. Maar zulke poorten jammer je altijd wat zo'n Hitchcock Maar voor in de omgeving waar we in zitten, past het precies. vind ik ze weer zeer toepasselijk. Ja. Maar als we de onderkant er afsnijden, kunnen we dat denk ik weer rechtop krijgen. Maar de hoest die net zit met de sistalade gewoon in vagina lag. Nee, ik mag nou overcompenseren natuurlijk, want dit komt nooit meer goed. Dit komt nooit weer. Kijk, ik van Walter leert. Waar? Chestnoorstekken en Ja, hè? ja. Die is iets klassieker romantisch, maar dat is dan wel Ja. leuk. En dat werkt het wel. Ja. Altijd bij dan de blauwe lampen van de laptop eens een keer uitgeet om te zien horen dan, ja. Maar de leest nooit een boek, zei je? Nee, En dus juist nooit een film? nee. Had Avonturig, je hè? geen behoefte aan dat soort ontspanning? Nee, Echt, hè? nee, ik leeuw het net. Nee. Ik weet toen ik 3 weken ziek wie had ik heb een Netflix abonnement, maar dat is eigenlijk voor de man thuis, want die sjurren daar nooit van binnen filmen. Had ik de Gilmore Girls jongen? Ja. En daar had ik net het beste uit zag natuurlijk. Nee. Maar de hoe is net bij volle benauwd te denken. Nee. En Walter vond het echt leuk dat ik eens een keer van de televisie zie te zei. Oh nee, wacht, ik wil nog eentje kijken. Ja. Maar toen ben ik na 3 weken weer wat fitter en dan leeuw ik het ook wel weer. Ja. Dus we zitten te kijken naar acteurs. Ja. Het is een niet bestaand verhaal. Ja. Ik vond een film, wat heet het, Les Intouchables, Ja. dat vond ik fantastisch. Ja? Ja. Waarom? Nee, Ja, omdat, ik snap het al haast. Nee, doe maar. omdat het waar gebeurd is. En omdat het over verzorgen van je Yes, dierbaren ja. gaat. Oh ja, die ik nog net. Oké. Ja. Ja. Dat vond ik een waardeloze film. Nee, daar ga ik dan helemaal niks mooi. Waarom? Zo'n cliché verhaal. Oh, ja. Toen kiest gewoon net in de zwierte kant van het besteden. Nee. Wat is dat dan? Dat vind ik een soort van ik ben allergisch voor dat soort zoetigheid. Nou, Ik ben dus allergisch voor vaccine. Nee, ik ga net een hekel aan vaccine, maar dat soort zoetigheid, ja, daar ga ik niks mee. Daar ga ik helemaal niks mee. waarom niet? De zuster vond ik heel lomp bij. Omdat ik het net, vaak net low. Omdat ik denk, waar is het randje? Ja, Ja? Klopt niet. nou daar is het randje. Ja? Ja, en ik vind het vaak zo voorspelbaar of zo. Niet verrassend. Ja, maar in die zin vond ik de verrassing van die film dat een, nou ja, plat zijn, een neger met een uitkering. Ja. Zo'n move maakt ze kind en zo'n liefdevolle man verzorgen kind. Wat ik echt zo gebeurd is, Ik vind het een sprookje. dan loost het net. Nou ja, misschien is het wel gebeurd, maar ja, ach. Nou, boeien. Is het een mooi fenomeen. Maar dan voest het pas leuk als die man dan die orenknakker in die rolstoel nog een keer van die berghout zo de mieteren. Zodat ze toch zeker wist dat de mens zondig is. Ja, misschien wel. Misschien wel. Maar we toch ergens zeker weten dat de mens zondig is, Ja. hebben we dat ooit net van niks niet sterken. Ja, ik hoorde net van happy end-achtige, Hollywood-achtige opbouwen van films en zo. Het is mij te makkelijk of zo. Ja, zoiets. Maar eigenlijk het fenomeen dat het al hier... Goedkoop sentiment, zo voelt het voor mij. Goedkoop, ja. Maar ja, Bart King, maar zijn oprijden huwelijkscrisis, maar zijn vrouw in natuurlijk met koffie. Dankjewel. Ja. Dat is een redelijk happy ending. Ja.
Maar mijn leven is ik net een film. Nee, maar ik vind dat zuur ik wat, een beetje makkelijk. Ja, maar het is aan het dingen. Ja, tenminste, het leven is aan het dingen. Er kan natuurlijk nog van alles gebeuren in het leven. Maar snapst, zoals we het in het wezen. Ja. Dus het kind, want het kind hier en het kind bij Bart King bij in de huis. Nou, dat kind het dus ik bij 9 minuutkering in Frankrijk. Ja. Ik zit het even omdat het zo stereotyp is inderdaad, maar... Nee, maar ik begin een hut deel te zetten. Dus kan je slaan maar weer waarom. Maar ja, nou ja, ik vind verhalen, of het nou een film of een boek is, die moet verrassend wezen. En net alleen een leuk, sympathiek, verrassend uitgangspunt hebben van hé, kijk eens, een neger die een oude man in één keer gaat verzorgen. Dat is op zich wel een aardig uitgangspunt. Maar verder gebeurt er eigenlijk net zo volle. En dat wint mij net vreselijk op als kijker van zo'n Rauwe film. randjesman. Als wat? De rauwe randjesman. Ja, nee, maar zoiets is het wel. Dat wordt wel, ja. De rauwe randjesman steekt 3 kaarsen na. Welke film hadden we dan zien? Of een fragment of wat voor muziek maar weer. Rauwe randjes media. Ik heb haast een mascara op mijn wangen zitten. Waarschijnlijk zijn triest veske komt er dan voor. Of er wordt in je vermoeden. Als je de film nou, dit is juist nooit films. L'incendie, zien de Nee. Incendie, de ramp, een Franse film. Hoe een Algerijnse, ik ken hem zo het misschien net vinden denk ik, hè? Maar hij zit op Netflix. Tenminste, ik heb hem zien op Netflix. Maar een Franse broer en zus van hier of 30 of zo krijgen een brief van hun via de notaris van hun mem. Mem is krijgt overleden. En god, hoe keer dat ik alweer? Ze komen achter een verschrikkelijk familiegeheim. Ja, dat is echt een familietragedie. Mem liet een brief achter. Die broer en zus die moeten namens mem een brief brengen naar hun broer en naar hun huid. Maar ze weten net wat hun huid is. Had mem nooit verteld. En ze had nooit weten dat zijn broer heen. Nou, je zegt in spoorloos wel eens zulke verhaal, dus dat kind. En dan ontspint zich een verhaal, zoals het levensverhaal van die mem, wat er gebeurd is. Die is als een soort van idealistische jonge dame naar in Algerije, hoe ze de wereld redden en al je mooie dingen doen. En rekken in al je ellende verzeild. En in de jaren 50, 60 van de Algerijnse burgeroorlog. 50, 60. En het weer fascinerende, gewoon gruwelijke scènes zien, maar dit heel fascinerend binnen. Moordpartijen, ja, dat klinkt. Maar nou ja, heel. Moordpartijen. En moordpartijen. En een hele fascinerende scène van een bus die overvallen wordt en werd al je ongeluk gebeuren. Maar op een gegeven moment wordt die dame, die mem dus oppakt. Die mem had een baan gekregen, een zongen. En die zongen wordt bij haar waaihalen, omdat zij jong zwanger wie van een jongen. En dus jaren later wordt ze dan oppakt, dan is dat wel 20 jaar later. Komt ze in een gevangenis ergens op het platteland van Algerije. En er is een beul, die martelt haar en die verkracht haar. En dat is juist nou. En dat komt dus helemaal aan het eind van de film voor het licht. Die beul die haar verkracht had en werd ze zwanger van wordt en een tweeling van krijgt, dat is die broer en zus. Die beul is dus haar zoon. Die zoon weet dus ik net dat zijn mem is. Dus dat is
En de huid van die broer en zus. En tegelijkertijd ook de broer. Ik heb de hele nacht nog net misselijk geweest, maar dit is toch... Nou ja, rouwrandjes moest dat toch? En hij lacht het erbij, jongens. Ik pak heel wat... Nee, maar ik vind dat het net omdat... Ja, door 60 Nordel alsof ik dat een soort van sadisme leuk vind of zo. Nou, nee, maar, Salak is er wel bij. Dus. ja, maar dat komt... Ja, oké. Omdat zo zou mij hier beregenen als Christian dat ik me realiseer van ja, het is misschien wel raar of zoiets. Maar ja, het is toch... Was ik een stukje... Jawel. Beulballen? Maar... Maar waarom is dat mooi? Dat is zo vreed Ja? en zo onvoorspelbaar, die afloop, dat dus die zonneblik te werden die mem verkracht had, dat had tot aan het einde net in de gaten. Dat zijn dus wendingen, dat maakt het een verhaal waanzinnig Omdat het fascinerend. ik te biel verwund is. Nou ja. Dat is toch... Ja. Ja, Nou ja, volgens mij is niks zo idioot of het is wel eens gebeurd. Ik zeg dat dit wel eens gebeurd is, want het is volgens mij net gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Maar Tada. je kunt het zo gek niet bedenken of het is wel eens gebeurd, toch? Ja, maar wat docht het dan mooi, die film überhaupt? Utje en worst? Nou, misschien wel gewoon de fascinatie. Nou, zou ik zeggen, de plotontwikkeling is heel sterk. Dus dat je gewoon tot aan het einde denkt, Ja. van, wat is er gebeurd? Dus dat is verhaaltechnisch heel sterk. De beelden zijn fantastisch daar in Algerije. En de gruwelijke scènes zijn zo mooi filmen. Dat ik dat ook heel spannend vind. Maar ook gewoon de fascinatie van het kwaad. Voor het kwaad. Ja. Van hoe kan, nou ja, zo'n jongen die bul wordt en gruwelijke dingen doet. En dat zijn wel dingen die mij wel fascineren. Ik een beetje weer om te proberen te snappen van waar liggen de grenzen. Ja, ik probeer een beetje te voorkomen dat ik al even van die clichés eruit gooi van wat zou je zelf doen en zo. Maar, Ja, maar Ruud de Wild die leest een expositie. Trigger heette dat volgens mij. Rondom 4 of 5 mei. ja, En dan wie de vraag, en dacht ik op Radio 2. Wie zou jij, wanneer zou jij de trekker overhalen? ja, Of wie zou jij vermoorden? Ja. Wat een goed kepen, platte vragen. ja. Maar meestal maar wel 4 keer 2 bellen en dan de buurman met zijn kat. Ja. Maar uiteindelijk, wie dat wel een hele inhoudelijk programma worden. En nou, hier zien expositie daar ook wel een rol in. En wat ik dan mooi zeggen wil is, ik weet niet wat ik die in de jaren 30, 40. Nee. Dus, en elke die het zei, nou, misschien binnen de meesten die haar zelf zou volle moord daar dichten dat ze het zeker weten, maar misschien hier gaan we bij de NSB gaan. Dus Ja. Nou ja, de rauwe randjes zitten wel in iedereen. Dus dat vind ik dan wel fascinerend, maar meer die verhalen uit die oorlog. Van ja, je staat samen aan de verkeerde kant. Ja. Of, Maar ik vind dus het thema mensen die door een verkeerde kant te komen fascinerender als het thema van mensen die door de goede kant te komen. was de kat hier op Op kretbal. Nee, dank je. Nee? Nee, de boeter is goed. een dubbele of een enkele? Als ik het dubbele zit, dan krijg je ook niks meer. Er is nog maar een enkele. Nee, maar er zit nog volle nee, een meeballen. enkele is goed. Dankjewel. Dus ik vind de donkere kant inderdaad als studieobject volle boeiender als de lichte kant. Ja. En daarom vind ik dus het verhaal van Intouchable volstrekt niet interessant. Nee. Maar ik kies er omdat het een soort van, nou ja, normaal is, gemeengoed dat mensen kunnen leven binnen. Dat wat minder interessant is. Nou, misschien wel. Het wakkert geen vragen bij mij, jongen. Ik vind het mooi dat hij dat doet. Ik denk wel, waar zit het randje? Maar dat hij dat doet, vind ik mooi.
Nou, klaar. Hetzelfde als het verschil tussen kritiek krijgen en een compliment krijgen. Ja. Je krijgt een compliment, nou mooi, dankjewel. En verder gebeurt er niks met je. En als je kritiek krijgt, dan gebeurt er wat met je. Nou, de fascinatie van Tjuster, ja die sluit net helemaal goed. De fascinatie van Tjuster roept meer vragen op, bij mij althans, als de fascinatie voor het boeien. Ja. Zoiets is het, Misschien denk ik. omdat ik, hoe heet het? Of dat weet ik wel zeker. Al genoeg justere kanten zien en ik denk, nou, daar heb ik mijn portie wel van hand. Een goed correct zuster. Ik kom met een heel stabiel gezin. Ja, Met nooit ruzie weer. En ik net latent van alles onderhuids gebeuren. vestenachtige... Hm? Vesten. Vestenachtige dingen nee, Dus gebeuren. ik ken nu klassiekers, ik ken films wel maar van Wikipedia. Ja, dat is het vesten toch was jongen. Nee. Ah, maar lekker. Ja, echt zo mooi. Als dat just, daar was je toch heel akelig van? Dat is zo fascinerend. Ik denk dan van ja, zulke criesdagen. Ja, misschien mag ik daar wat oeruitlis in met mijn stiefheid. Wie best wel een verbitterde man en dat komt best wel heen en weg in. Hè, dus soms heel in hemzelf en gauw vanuit mutsa. En dan ik wel weer fleurig en nou ja, bij wie spreken man bakpiepen uit op de bank of uitkietelen of zulke dingen. Heel ambivalent. Maar hoe is de daar joort of dat onderhuidse zin, maar ja, daar ben ik echt allergisch. Ik ken net zo'n mensen die dat aantrekken en afstoten of de ene keer op straat de heu en de andere keer. Daar ken ik absoluut niet door. Nou, Dus als je dat dan misschien sjuggen is aan film, ja, ik kom net eens voorbij mijn eigen akelige gevoel. Ja. En dat vind ik mooi films. Oh, het lijkt me heerlijk. De huid van Martin Winters, Willem. ja. Die maakt altijd van die grappige boekjes. En die had dus ook een boekje maken met alle beginscènes uit een boeketreeks. Ja. En het einde. Nou, ideaal boek voor mij. Gewoon, het begint idyllisch en het eindigt romantisch. Fantastisch, niks meer aan doen. En dat hele middenstuk waarbij het rode meu gebeurt. Dat boeit je niet. Nee, hoor, daar heb ik al genoeg van, jongen. Ja. Ja, of alle jaar klinkt ik zwier. Maar ontrouw en dood en zelfmoord, dat heb ik al eens jongen. Dus ja, dat doet van mij net... ik weet wel hoe dat is maar. Ja. Ja, laat me zitten. Ja. Maar ik zou wel... Want ik geloof wel dat het een rijkdom is dat je genieten kan of fascineerd wezen kan door een film. Bij beziek je denk ik 1 keer met 2 mannen of 3 mannen. Dus ik zie Walter, nou, zaterdagavond kies jij nou eens een film uit die jij graag aan mij zou willen laten zien. Dus Tim Wurgs die opzien, die ga je toch niet mooi vinden. Nee. Nou, maar ik wil toch eens kijken wat jij dan... Nou, wil je het echt? Ja, en ik ga eerst proberen om te kijken. Nou, dan ben ik 10 minuten verder. Jasses, wat is dat kind nou even... Het begon zo leuk. Ja, de eerste 10 minuten gaat dan goed. Ja, en nu wordt er weer iemand gepest. En Ja, dus dat is gewoon alle weken het beste naar de Sound of Music zien. Ja, zoiets. ja, maar ik denk wel dat het... en fictie en verhaal en... Ja, het kun je leven wel verrijken. En je fantasie kun je daarop loslaten. Dus ja, ik denk wel dat het best leuk is dat je dat waarderen kan. Maar ja, liekers maar trieste muziek. Ja, was ik net van? Nee. Dat is toch heerlijk? Nee, het alleen nog maar gewoon... Joegij, 1 centimeter boven de grond. Ja? Ja, maar en ik beziek het wel. En dan zie ik in Walter... Nou, zet maar Bach aan hoor, wat je wilt. Jeetje mina, wat een kutmuziek. Maar als de trots ook voor iedereen had, en dan misschien nog wel meer, maar alle dingen die ze al beleefd had, iedereen had een soort van stil verdriet in hemzelf. En als de trots dat soort muziek daar misschien dichterbij komt, kan het toch heel lekker wezen om dan
Of was net in contact komen met dat stille verdriet? Ik denk omdat ik weet van een heel soort dingen net volle meer. Dus van de skiëring net. Van de binnenkanten van mijn stiefheid net meer zo zeer. Ik was kofthand, maar... mijn zwager had er zelfmoord pleegd. Verhinder mijn zwager, zeg maar. Daar weet ik net zo volle meer van. Maar dat is wel handig als je zelfs meer onthoudt. Ik weet bijvoorbeeld ik net van stedentrips van Traai Verlien. Weet ik dus ik net meer zo volle van. Dus ik heb sowieso een min geheugen. Maar het komt mij eigenlijk wel goed uit. En ik heb net het idee uit zijn dat verlatingsding, mijn man, maar dat is... Daar heb ik het vaker nog gehoord om dat wel om te kennen of zo. Dat keer het thuis wel fatsoenlijk hoor. En zei Iepen dat ik hier ben ik overal. Dus dat... Maar... ik denk, dus daar hoef ik dan net meer bij. Soms kan je in dezelfde aftershave op haar als mijn stiefheid in de kist. En dan rekt het me dat wel van, oh ja, dat weet die geur. Dus dat liet ik wel daar. Maar ja, ik ken het zo'n zin om oh ja, donkere gedachten. Maar dus, ik zit er niks mee op. En ik denk heus wel aan hem. En ik kom iets zwaarder. Maar elke psycholoog die wist dit, je zei van ja, maar je moet alles wel goed verwerken of verwerken. En als je het nou net doet, dan slaat het je letter om in. Ben je net bang voor dat het letter dan al als een vulkaan alle keer een keer naar eruit komt? Nee. Want ik lul genoeg, zeg maar zo. Ja. Het gaat toch vaak genoeg hoor. We hebben het natuurlijk wel hoor. En dan kan ik wel eens even erbij stilstaan. En nou ja, mijn zwager uit op een plak begroven dat je met de auto vaker nog deel rieden. Dus elke keer dat ik dat deel ried, denk ik aan hem. Dus het is net zo dat ik... Maar ik denk er ook mezelf ook genoeg hoor. Ja. Dus dan hoef ik net nog eens een keer Tom O'Dell mijn triest noemer. Of een film waarbij had iemand hemzelf, hoe zou het? Te kwaad docht. Nee. Dus nee, ik geloof net dat... Want oors doen we het er net zouden herkennen. Denk ik. Nee. Of er zo'n verschil zit, maar ik heb geen idee hoe dat bedrijf is. In rationeel erom denken of het echt terugvielen willen. Of zelfs erin wentelen willen. Ik ga net dit soort drama's van dichtbij, dus ik ga heel makkelijk praten. Maar ik vind het soms lekker om mij even te wentelen in verdriet of in treurigheid. Omdat ik het terugvielen wil. Ja. Maar ik besef me heel goed dat dat een hele andere wedstrijd is als wanneer je zwager zelfmoord pleegt had. Ja. Of je stiefheid overleden of je huid voor. Weet je wat? Dus ik vind net dat ik dat maar mijn confect ken. Oh, ik denk wel dat het een beproefde methode is van mensen om die holle skin te houden om ze nou en dan dat. Maar wat voor verdriet, ik weer op een vraag of hoe ik dat dan doe, maar ja, wat voor verdriet was dan terugvielen of wat voor... Ik weet net wat zo je mooi maken haast. Dus. Nee, nou eigenlijk helemaal net vol als ik het vergelijkje met die. Maar er binnen in mijn omgeving je natuurlijk ook wel eens in de. Ja. Of het in je ziek. Of soms dat ik van mezelf even denk van ja, ik weet eigenlijk even niet meer welke kant ik op moet. Of zo. En dan soms vind ik dat lekker om verdriet te vielen. Ik vind het heerlijk om geluk te vielen. Dat probeer ik echt te vielen. En niet alleen te benemen, maar dan word ik echt dat vielen. En dat geldt voor verdriet eigenlijk ook. Ik wil alles wel proberen te vielen. Ja. Ik het verdriet. Ja. Maar misschien had ze al zoveel veel op het moment dat het gebeurde, dat ze daarna dat net meer. Ja, en hoe ze ervaren of leven net meer ervaren wordt. Maar
Nee, en ik denk dat ik vaak dingen onviel van mensen. Zonder dan nou heel... er is meer tussen hemel en aarde te wel, maar binnen maar lietse ding. Als Walter een hernia had en ik lees mijn hand op zijn reg, dan scoort het mij door de heer om zich precies. Maar ik had van oud-collega's op Facebook. Nou ja, de man van een collega van u is, zou van jullie verstoren. Als ik dat bericht lees, dan krijg ik er echt erin van die negen. Dus heel soort berichten eruit zien mij al heel bot. En net omdat ik van een collectieve rouw ben. Hè, van, oh jeetje, wat erg. En toen is het maar sterkte. En dat ik sentimenteel erop ben. Maar het slacht je in de haast zo van jeetje, wat is dat slim. Of wat. Ja. Dus ik denk dat ik al... Nou ja, alleen nog al terug, maar meestal mooi te leven op Facebook en mijn neefje te zien die de lof niet zit en te weten, ja, dat zal zijn huid nooit zien en de stil wordt best stil. Nou, dan zit de hol al aardig vol. Ja. En dan denk ik dat het wel eens een keer, dat komt er net altijd samen uit. Maar als ik dan eens een keer heel burger ben en er is wat en dan stil ze gewoon even te janken onder de douche. Dat dan al eer of zo, daar gelijk in een bult er even uitkomt en dan... Ja, Walter zei ik wel eens van de orenduis van, ben je nog van slag? Nee, ik ben nou weer kwijt. Dus ja, dat rummelt hem zelf redelijk op, zeg maar. Ja. En ik denk ik ken mezelf zolang dat ik een centimeter op de grond bleef zweven, maar wel nuchter en een soort nighting en praat, dan is het best. Ik denk dat die ellende is maar mijn focus op dat pad, om dat dan terug te verwerken, vind ik dat is maar 50% van de dingen. Ja. Want mijn stief uit die hele leven kanten, die ik nou nog meer zie. Dus ik vind het eigenlijk ook net recht wel een geschiedenis die je beleven. Of had ik me helemaal focussen op het vader-verlaat-complex. Nou, ik ben eigenlijk wel blij dat hij in Australië woont. Als hij in Nederland woont, hier een loyaliteitsconflict hadden. Ja. Wat mijn stiefzoon had, vind ik volle slimmer. Ja. Bij wie ga je je verjaardag vieren? Ja. Wie gaat er mee naar je eindmusical? Ja. Een hele volwassen keuzes wat die jongens verstaan. Ja. Ja. Dus ik denk van, ik ben nou eens een therapeut. Oh, ik heb een heel zwaar leven. Maar dat vind ik net helemaal rugdwan aan de willen die ik meestal heb. Dus... Ja. Nou, het is een lang antwoord, maar ik denk dat wel... Dat is wel een antwoord. Als het knap uitlaat. Ja. En zolang dat je het er hebben, dan is het er ik. Of ik stap je het net voort. Nee. Ja. En ik ben serieus, ik heb het heel betroffen in mijn besteden. En ik ken veel een heleboel leefde en ik zorg waarom op een stiefheid die echt zijn best niet had. En een mem dat ik maar lees en schreeuwen kan en die wel eens wat angstig is en nou ja, dreig denkt. Maar dat ik echt verschrikkelijk soort van haat en oorzaam ik. Ja, wat hij vierde dan kan ik het nog heel sneu vinden van mijn neefje en van mijn zus en die maakte er maar verder. En zijn familie. Dus dat bleef een soort open wond, zeg maar. Maar net bij mij, maar bij haar. En dat vind ik wel sneu. Ja. Naar beneden afgerond. Zo. Ja. dat kist ik geen vaststelling van mij zie. Dat... Ja. Maar vandaar liever de leuke muziek. Wat hè? Vandaar liever de leuke muziek. Wat voor muziek moeten we opzetten? Die is zo liever leuk vindt? Maar dan moest wel haast niet een triest nummer draaien, vind ik. Oh, graag. Ja, maar dan hak jij op een kost.
Nee, maar Jules, doen we eerst die muziek? En dan knappen we er nou op met die muziek. Ja, Wat voor muziek vind je nou echt? Ik vind heel soort muziek heel prachtig. Maar wat zegt op als je denkt, ik wil me eens even wentelen in... Zal ik dat eens even proberen hier op te Ja. sporen? Even kijken of dit werkt hoor. Ja, het werkt, maar of ik het ook snap hoe het werkt. Ik ben tussen redelijk de nerd, dus dat het... Oh ja? Ja, ik hou Ik van... totaal net. Nee? Nee. Oh, ik hou van knopjes Ik en... ben anti... of anti, nee, ik ben er net tegenstander van, maar ik ben heel slecht in deze dingen. Hoe moest die op viel de nacht? Die hier niet op staat. Oh, zo, sorry. Ja. Oh, ja. Ja, daar gebeurt al wat. Wow. En... Even iets wat ik echt... dat is zo vol mooie muziek. Iets wat ik in mijn somberste momenten opzet. Ja. Nou, nee, wat iets is te doorzetten. Ik word vaak net somber van sombere muziek. Dus ik wel eens... ik hoef net somber te wezen om sombere muziek op te zetten. Nee. En ik word er vaak net somber van. Even denken hoor. Maar ik wil Leonard Cohen even vermijden, want dat vind ik direct wat cliché. Maar ik draai... Leonard Cohen draai ik om de paar dagen, maar ik Leonard Cohen Ja? gerne, ja. Ja, maar dat vind ik dan wel, of waarom als het noemen mooi vies. Wat zeg? Ik kom bij muziekradio wel. Muziek is, ik draai nog elke week op Kiks van Rob Stenders. Ja? En ik draai haast niet muziek die ik elke dag draai. Oké. Waarvan dat ik denk dat het verschrikkelijk vies, maar dat. Dat zou ik best kennen. Maar dan is mijn muziek ook verschrikkelijk. Dus dat Doe treft dan weer. even lang te pissen, denk ik. Ik zal even in mijn eigen... Ach, er is zo volle. God. Nou, Cohen, het mooiste nummer van Cohen. Oké, dan beginnen we daar. Maar ik ga aan meer, ja? Maar ik moet gewoon even op gang komen van... Hoe is het net hier, want we hebben de hele nacht. Ja, maar het mooiste, ik ben zo dom, ik kan nou net op de titel komen van het ene nummer. Ik maak even wat oors proberen, ja. Doe hem even zo. Ik ben 46 ik zijn, hè? Hij is een bril. Ik kan het net meer lezen. Echt, hè? Dat is 2 jaar of zo begonnen. En binnen de kortste keren in één keer kun je niet meer zonder. Nou, dat is leuk. Houd toch op. Houd toch op. Maar compliment, ben ik de zwiert natuurlijk. Nou, ik heb zo'n cilinderen bril, wat ik heel zo lezen maat. Ja? Dan zet ik altijd echt letwit. Gewoon horen ze alweer jongens, zet ik die bril op. Denk, nou, dat scherm is eigenlijk net zo smerig als dat ik dacht. Maar ik vind het bij mezelf heel lelijk steen. Ze zijn streng. Ja? Nou, deze. Er is niks van Leonard Cohen? Net zo vol uit zijn de cd die West door de tekst van maken haast. Oké, dan kiest Jaap Lauwers, Lichtblauwe Rijnjas. Maar eigenlijk, dat gaat het mij helemaal even derde boek eigenlijk om hem vermijden. Want dan, ik word helemaal net over die Friese dingen. Maar Famous Blue Raincoat. Maar even het verhaal weten. Als de nog niet wist. Hij schreef een brief
Ja, dat is toch wel vreselijk. Maar een Algerijnse vrouw, die krijgt mijn eerhuisnijd deze... Hij is groot en hij is Leonard Cohen. Dat is zijn laatste woord is binnen niks sincerely L. Cohen. Dus hij is zelf de brief schreeuwen. En de man die een verhouding had met zijn vrouw. Dus zijn vrouw is vreemd met een kerel. Ja? En komt toch weer rond bij hem, bij Leonard Cohen. En hij schreeuwt vervolgens een brief aan die man. Een soort Jolene. Ja. Alleen nog, het verschil is, hij is helemaal net leuk op die man en hij smeekt hem ook niks. Maar uiteindelijk schreeuwt hij dat hij zelf ook machteloos is en dat hij wil zeggen dat zijn vrouw net gelukkig bij hem weer. En uiteindelijk zelfs bedankt hij die vriend dat hij haar dus even gelukkig maken had. En dat, nou ja, zoiets. En dat vind ik dus mooi, omdat je zo vrij denken kunnen van, nou, dit had functie gewoon van mijn partner en mij. Hij is dus totaal niet meer leuk op die kerel en uiteindelijk bedankt hij hemzelf. En dat vind ik dus, dan maakt hij jezelf dus zo liet. Ja. Dat vind ik echt dus fantastisch. Nou, of je geen vet resultaat, namelijk die relatie. Wat zei je? Nou ja, uiteindelijk denk je, ga je net van je eigen, wil je gelijk hebben of gelukkig zijn? Nee. Hij wil gelukkig zijn. Ja. Even kijken, werkt dit zo? Nog een volumeknop vinden. Hier en dan. Wacht even. Gaat nog niet van harte, hè? Zet je hem via een oorapparaat? Nou, hij stuurt hem daar wel. En hij had daar volume en hij had hier volume. Als we nou nog even knoeien, dan komt Martin eraan, zou we binnen. En die denkt, ach, die klungels. Nog eens op pauze en dan op play. Dat heb dus ik word, want die heb ik helemaal zien apparaten tegelijk. Nee. Martin! Hij mij eigenlijk zelf oplossen kunnen. Doos zou dus dat zo daar goed in is, hè? Ja. Hitzeker. Hij bestuurt hem wel, dus hij doet het wel. Ja. Maar ik zit even te zien dat hij... Vooral als je verhaal haartje. Ja. It's 4 in the morning, the end of December. I'm writing you now just to see if you're better. New York is cold, but I like where I'm living. There's music on Clinton Street all through the evening. I hear that you're building your little house deep in the desert. You're living for nothing now. I hope you're keeping some kind of record. Yes, and Jane came by with a lock of your hair. She said that you gave it to her that night that you planned to go clear. Did you ever go clear? Oh, the last time we saw you, you looked so much older. Your famous blue raincoat was torn at the shoulder.
You'd been to the station to meet every train. Then you came home without Lily Marlene, and you treated my woman to a flake of your life. And when she came back, she was nobody's wife. Well, I see you there with a rose in your teeth. One more thin gypsy thief. Well, I see Jane's away. She sends her regard. And what can I tell you, my brother, my killer? What can I possibly say? I guess that I miss you. I guess I forgive you. I'm glad you stood in my way. If you ever come by here, for Jane or for me, well, your enemy is sleeping, and his woman is free. Yes, and thanks for the trouble you took from her eyes. I thought it was there for good, so I never tried. And Jane came by with a lock of your hair. She said that you gave it to her that night that you planned to go clear. Sincerely, El Cohen. Dat. Oh, dat is zo. Maar zou het dan ooit goed komen met die vrouw en hem? Ik denk het net. Nee. Als je net het vermogen haalt om het licht waarom te krijgen bij de hoor. Denk je net? Nou, was wel grappig dat Wat? dat in reactie is. Ja. Ja. Nee hoor, hoe heet het? Er zit ik iets... Nee, er zit iets dankbaars in, maar en dat zit ik iets in stemlood, dat het iets, vind ik altijd bij hem, iets lethargisch had of zo. Het leven overkomt me. Ik heb een heel zwaar leven. Ik heb een heel zwaar leven, ja. Ja, maar echt heel zwaar. Ik vind altijd... Maar vind je dat irritant dan? Ja, ik vind zo'n droopy guy, vind ik het. Echt weer? Ja. Ja. Denk, ja, daar krijg ik net maar mee gemaakt. Oude man, en het enige wat nog omhoog komt is een tandvlees. Joe! En zijn haar gerend. Ja, maar oké. Maar dat wat ik hierbij viel, dat viel ze dus totaal net. Nee. Nee. Ik denk, lul. Ja? Ik ben helemaal gaan praten. Lamzak. Ja. En vind je het net geweldig dat hij geïnvesteerd is om zijn eigen boosheid en jaloezie voorbij te gaan. Ik weet net dat hij zo leuk of zo jaloers is. Ik denk dat die man denkt, nou ja.
Als het beter krijgen is, dan moet het maar gaan. Dat zou mijn stiefvader altijd, vond ik altijd wel een goeie. Want dat jouwt niet als het rust van, nou ja, als het beter krijgen is, ja, dan moet je gaan. En ja, logisch. Nou, wie die vrouw waarom? Ja. Ja, het komt op mij, joer. Maar dat is gewoon de wijze waarop hij jongt. Ja. En ik ga net alle verhalen en de biografie van Cohen inhollen. Daardoor had ik misschien denk, goh, die man die verwuddert dat zou op die wijze. Maar die stemlood vind ik, of hoe die kanonnen, wat een... Nou, dus ik wat zo jij er was. Maar waarom vies ook Cohen? Want de teksten binnen mooi. Ja, ik vind dus die manier van jong echt geweldig. En wat is dat dan? Want het heeft iets lamlendigs, weer of net? Bij mij totaal, hè? Nee? Nee. Of Het binnen woord lamlendigheid komt bij mij daar net in voor. Nee, maar... En ik denk dat... Ik bedoel, de hele vrouw is fan van Cohen. Dus ik ben daarin gewoon... redelijk apart. Het had bij mij te maken met de kwetsbaarheid. Dat je... eigenlijk straalt hij in alles uit van... sorry mensen, ik ken eigenlijk net jongen en ik ken eigenlijk helemaal niet volgen, maar ik doe mijn best. Dus een soort van... Het is haast het vieren van de imperfectie of zo, van de onvolkomenheid. Dat vind ik heel fijn. En dat kwetsbare, dat je... Dit is, vind ik, je kwetsbaar opstellen. Ja. Het is veel makkelijker om lul te worden van... hey, dikke lul, blow maar die poorten van mij wie was. Weet je? Ja. En dat vind ik dus geweldig. En hoe hij... in al zijn oren, een heel soort orenvestjes, Maar nog eens in, want ik bedoel, ik vind het wel nieuwsgierig en interessant. En wat we de jongen maar begonnen. Vertel eens over Cohen, want als de hele wereld fan van die man is, dan doet er iets heel goed. Ja. En dat ik daar oppervlakkig maar mijn behind the hassers... Ja. Sommige dingen moet je leren waarderen. Ja. Ja, maar ik ken me ik wel, ja. Ja, is dat zo? Moet je dat leren? Nou ja, ik denk... Ik ben bijvoorbeeld, ik ga, en dat is ook vloeken in de kerk, ik vind Bob Dylan verschrikkelijk. Oh ja, maar om dezelfde reden. Ja, maar Man, iedereen die troosteloze, natte krant. iedereen neemt dus Cohen en Dylan in één adem. Ja, weet ja, je wel? ja. Je vindt ze beide fantastisch of je vindt ze beide niks. Ik vind Dylan echt verschrikkelijk. Ja. Niet te hard. Nee, maar dan heb ik nog alleen maar Cohen. Dus dat is... Yes! Ja, winnaar. Maar ik ben trouwens ook heel nodig pisje, dus doe maar staan maar even een nummer op ziekje. Ja. En dan ga ik het even naar boeten. Maar er zit verschil in de Cohen van zijn revival van Aaron en Jeren. Nou, toen hij niet in werd over planken stieren en dat waren een soort van heilige verering haast. Dus Ja. wel. Dat mijn haast sterkertje is niet concert van hem. Tenminste, zo wat. Ik had er nooit west. Ik had hier nooit de hinnen west. Omdat is dan de mythe ik net... Ja, ik woon net zien. Nee. Nee. En ik woon ik in. Ben je nou voor gaming je fan of... nee. Het is zelfs zo, toen wij die plaat maken, die vieze Cohens is maar, dat we dus precies, toen wij ermee begonnen, dat we voor zijn revival, Ja. dat wij toch echt van, niemand en Een we paar vregen kop artiesten en, en we pizza, Cohen, oh ja, kijk eens op zolder lezen en zo. Dus die wie helemaal net weer in die revival en dat waren dus compleet in de skutten werpen. Op het moment dat wij die zei, hij krijgt voor het eerst op de mee. En toen wie hij, op het moment ongeveer dat die plaat uitbracht was, wie hij in Nederland, daar op het Westergasterrein, zo hij een optreden had. En toen hier de platenmaatschappij regelen, uiteraard, dat wij een eerste exemplaar on hebben, dat we publiceren natuurlijk machtig interessant. En iedereen die erop, ik vond zo fantastisch en nou ken het mooi. Nou Bart, maar zo was natuurlijk nou. Ja, was ik grote fan. En ik dacht van dat wil ik helemaal niet. Ik ben gek, ik ga niet alleen de Cohen de hand schudden en hem mijn plaatje, kom nou. Maar voest dat dan een soort sneuneuzerij van...
Dat is Ja, dan als een die soort, man is voor mij fanboy. zo groot. Die wil ik op daar houden. Maar wees je ook bang om zelf steeds maar als een soort... Nee, ik ben net bang om terug helemaal observeerd te worden als een snotneus. Maar ik wil helemaal net op... Letterlijk fysiek op gelijke zichten met hem komen. Ik wil die man net in zijn hoorn, ja. Dat was hem vereren bleef. Ik wil hem eigenlijk net in zijn live in je zaaltje en wat ik sting. Wat mystiek, met een beetje... Ja. Maar dat is ik natuurlijk... Zag ik een keer een interview, zelfs eens een keer. Jan Ulrich, wie wielrenner. En ik ben een groot wielren-fan. En Jan Ulrich won de Tour de France in 1997. En toen was hij nog heel jong. Dus de verwachting wie toen van, nou, die gaat de komende jaren wordt dat de grootste, die gaat alle tours winnen. Uiteindelijk fietste Lance Armstrong hem steeds maar in het ziel, maar dat wisten we toen nog net. En ik ben in Steenwijk en daar werk ik en ik freelance een beetje daar voor de kranten, voor die krantjes van Boompers, met Steenwijker kranten. En in Steenwijk is de ronde criterium, hoe heet het, de ronde van Steenwijk. En daar kwam Jan Ulrich in zijn gele trui, vlak naar Tour de France, het fenomeen. En hier ze bij Boompers, hier ze op een of andere manier van mijn kookring. Wij mochten dan een kwartier lang of zo alleen nog maar Jan Ulrich in een hok om hem te interviewen. En ze vroeg, nou Bart, dat is toch mooi wel, want dat is als een wielerfan en zei, nou ja, prima. Dus, maar ik... Wie is dan ik zenuwachtig? Ja, nou ja, het is nog erger. Ik doe het als eerste vertellen. Want het wordt nu geregistreerd. Toen wie het zag dat toen zoek op een fiets daarheen. Want ik ben niet Steenwijk, dus ik hoorde op een fiets naar daar en ik zie het op een fiets. Ik dacht van, ik ga toch niet Jan Ulrich interviewen. Dit is godverdorie de grootste wielerheld van het komende decennium. Ik ken het maar niet. En wat moet ik dan in dat kwartiertje? Maar ik dan zeggen van nou... hoe is het nou met die en ben ik nou geweldig van de Tour? En, elke vraag is debiel. Precies, Ja. Dat ga ik niet doen. Nee. Dus ik ben weer om de huis gefietst. Ik ging net in de boek en ik zwaar dat ik een oor te let kwam. Nee. En dat ik zei, sorry jongens, ik kom mijn accreditatie net vinden. Dus ik ben een huis hier, maar... ben ik nou te let? Oh, sorry. Ja. Lafback. Ja, stom hè? Maar precies omdat ik... Mensen die ik zei heen ga, die wil ik dus maar net... waarom? Het is ik maar zeg maar bonken die op een fiets stapt en het fietsen kan. Het is maar gewoon een vent die maar zo wil ik hem dus net zien. Ik weet wel dat hij dat is. Maar ik wil zeg maar een verhaal misschien wel zien. Misschien wel een soort... Nou ja, zoiets. Dat verhaal is zagrut van zo'n wielrenner of van zo'n zanger of wat het ook maar is. Dat mag een verhaal blijven. Het moet een verhaal blijven. Ik weet wel dat een sek met vlees en bonken is, maar ik kom net eens zien als een sek met vlees en bonken. En ik hoef ik net op gelijke zichten met hem te komen. Ik hoef ik net maar hem op een foto een selfie te... Nee. Nou, had je in het zien komen, ik zou echt net zeggen, wel mag ik even met jou op een foto. Nee. Maar dat vind ik spijtig onzin. Nee, handtekeningen vind ik dikke onzin. En dat soort dingen. Maar mensen vereren vind ik weer dikke onzin. Ja. Ja, maar ik vereer ze, denk ik. De vereerst het verhaal. Die gaat weer moes. Echt weer? Ja. Je bent? Ja. Nee. Ja. Oh, ik maak pissen, ik maak eruit, maar dat keek nou net mooi zien natuurlijk. Nee, hij zit ik bij mijn tas. Ja, verdomd, was gelijk. En nou dan? Ik kan maar ervoor. Ze zit wat denken, haast vallen ze in sliep, we sturen maar gauw. Nee, hij draafde daar bij de stofzuiger. Zie je, dat is het vadio van Lietswijze. Dan krijgt hij hier in zijn kabels om. Ik zie hem net. Hij mag hem zeker net kohen, ja, maar hij gaat je nou del. Waar? Dat is dat daar. Zie. En nou tussen het kersten. Hier? Ja. Oh, zie, nou gaat hij naar links. Waarom zie je soms steeds? Ik net, dat lulst. Nee, ik lieg nooit, hè, dat wist nou. Ik ga weg naar het jongen. Ik weet net, was toen mijn drankje die je naast, maar dat is... Nee, maar serieus, hij ronde, hè. Ik draai haast een deadmau5.
zie hem echt net. Nou, ik gewoon zo Ik bedoel, ik geloof wel dat hij er is, maar ik zie hem net, dus ik kan er niks van ontwaan. Nee, maar ja, dat hoed ik net. Het is mijn... Ja, maar ja, als dan je you bakjes might be dealing with a zijkwijfgedrag. Zo trouwens wel dat al wel achter begint te winnen. Ja. Als ik nou pissing in en ik zet het dwaan even in je dan komen dat hij eruit draaft? Nee, ik denk dat hij gewoon tolerantiekamer is. Dit is gewoon goede therapie. Als je in het dorp weinig in, komt er ook een moes. Oké. Nou, dan ga ik het heel even uit de pissing. Zie ik er toch even leuke muziek uit. Hele heavy metal om dat ding weer voor te krijgen. Eigenlijk moest ik even komen te zien. Want het is namelijk heel mooi. En we hadden der Untergang gaan wel mis. Der Untergang. Nou, maar het is toch wel een momentje, of niet? Ja? Of was er niks mee? Ja. Het is gewoon zo'n avondje in dat hockey. Ja. Mooi jacht. Ja. En we komen er weer uit en het is wel jacht. Ja. Intussen heb ik even moeten zitten in het zuster, ja? Oh ja. Dat wist niet meer misschien, maar Oh, die mooi. toen zitten we er. Ja, dit is toch prachtig. En dat wordt ik wel warmer. Nou, Ja, dat hij nou, er... terwijl te zinnen dan die eens op is. Ja. Ik doe hier heel goed even achter de cabine. Ja. Ik ben zo weg. Nederland in beweging. Kijk, eens even naar nog even staan. Oh, ja. Je mag ook net als Carlo de stoel gebruiken. En dit is Bart. Bart wil ook fitter worden. Ja. Dat is toch sport? Ja. Ja? Ja. Oh ja, volleybal natuurlijk. Ik volleybal 1 keer in de week. En ik soms 2 keer in de week. In het winterseizoen 2 keer, want dan hebben we wedstrijden. Ja. En in het zomerseizoen net. En ik fitness 2, soms 3 keer in de week. In het waar op Suus van Rio alweer? Nee. Sportskwallen van Ljouwert. Oh ja. Ja. De Health Club? Basic fit. Ik neem het altijd Basic Instinct. En dan wordt het apparaat. Ik doe alle keer die Ja. en die en die en die en ja. En waarom? Omdat ik eigenlijk altijd les van mijn rug ga. Oh ja. En ik kreeg de laatste 2 jaar ik chronisch last van mijn schouder. Gewoon, dat is de typische volleybalblessure van al Ja. dat slaan. Slaat in schouder steken. En dus ik dacht, ik moet gewoon mijn bovenlief sterker maken. Weer zo, om en die schouder te ontgaan. Ik heb aanraden van een fysiotherapeut. En om hier eigenlijk wat sterker te krijgen. Dus ik ben vooral vanwege mijn boppellief, om dat wat sterker te krijgen, doe ik al die dingen. Nou, en omdat ik dan toch ben
draaf ik een stukje en fiets ik een stukje en doe ik alle beenoefeningen. Dus ik probeer Fijn. het hele circus bij langs Ja. te gaan. En ik ren en ik curry en ik fiets nog geregeld. Dus ik probeer 3-4 keer in de week echt wel ingespannen te sporten. Ja. Ja. En dat vind ik echt leuk. Ja. Ga ik echt wel... Maak het endorfine hoor. Ja, maar dat werkt het echt. Ik hield van de Joert bijvoorbeeld, omdat het nou de spannende dag weer en nou Ja, wacht ik ja, van dan ja. gaat het gebeuren. Dan viel ik gewoon dat de spanning in mijn lief komt, Ja? weet je? En dan had ik dus echt behoefte, zin om. Ik denk, god, wat jammer Maar dat ik nou het dan ja. word je naar de sportschool Ja, en ja, want dan ja. had ik echt zin om dat het wel. Ja. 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 En nu haast het koud, dus wat naar binnen. Nog Ja, een beetje wel, maar Ja. ik vind het echt wel heel gaaf eigenlijk. Ja, ik zei, nog elke even keer te werd weer staan. wekker. Vies net? En de vogels ik. Ja. Ik heb geen idee hoe laat het is. Oh, is het een horloge of net? Nee, ik maar zin, ik dat maar net Ik kijk net. op iPad zit het. Wil we het weten of wil we dat net Nee. weten? Nee? Oké. Nee. Altijd, ja, de sleutel van het leven kom je ik net achter en hoe laat dat het is weer. En die perfecte zonsopkomst, die show ik net altijd zo blauw, hè? Nee. Dan komt er net doorheen. Nee, het is maar goed dat we er geen verwachting van hier, hè? Nee. Dat je dan maar net denkt, oh, wat zou het mooi wezen. Ik heb dan wel, Sophie geeft mijn fantasie dan wel, Ja? dat je dan, weet je, dat wetter zag. Ik denk, nou, daar komt een grote cruise skip ergens van een violaan. Meer te horen met je meesken of zo. Je kan wel eens bij een plaatsje of bij dingen, kan je wel een verhaal maken zien. Altijd positief natuurlijk, meestal komen heel fleurig van die boord en al je romantische stijl. Dat niks dan net om vluchtelingen en Nee, zo nee, niet, nee. niet het heel slim, ha? Nee, Nee. nee. Een cruise met blije bejaarden. Ja, Hmm. al je nog bij elkaar. Blue Lagoon, ben al je hartstikke jong nog. Oh, dat is zo erg, ik dat soort dingen. En wat doe je eigenlijk voor de maatschappij? Ik? Ja, u zijn in een keertsvereniging. Doe ik net meer? Oh, Nee. Ik ben koster. oh ja. En ik zit in de werkgroep voor de Ja. nijbouw van het dorpshuis. Ja. En onbetaalde, dat soort dingen zou het door, hè? Ja. Ja, maar ik als dat zijn vluchtelingen of meestal soms een sterke behoefte om dan iets voor de zwakkeren in de samenleving. Op dat gebied ben ik niet goed. Of ben ik net een lichtend voorbeeld van iemand die het zo doet? Nee. Nee, Ik net zo. nee. Nee. En ik ben ook net lid van Greenpeace. Oh, ik ben lid van haast alle goede doen. Ja? Ja. Maar ik leer dat dat toch een soort katholiek aflaat is. Dat ik denk, als ik alle maanden maar wat oermaakt zie. Ik sponsor dat aan Ben Ja. van €50 in de maand. Krijg ik elke maand, of nou net elke Ja. maar elk kwartaal zo'n brief van of zo. En Greenpeace, maar die vind ik eigenlijk in gewoon acties te vieren gaan. En ik onjuiste informatie, maar goed voor de natuur. En kankerfonds en zulke dingen. Nacht van de vluchtelingen van het week al gesponsord. Dus ja. Ja. Maar dat is ik En wel helpt dat van je geweten? Nou, maar ik vind meer van dat je wat haar mij deal of zo. Ja. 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 Altijd van de, nou net van de grutte, maar van de redelijke bultgiet, dan vind ik wel dat mooi. En het Rode Kruis, ja, UNICEF. Ja, maar dat vind ik bedoel, ja, je zult hoeveel ellende had mensen. Nou ja, waarom had ik denk dat God net besteedt, of zie je er net zoveel ellende west? Ja. Ja. Dan moet wij het maar een beetje verzachtje. Ja, of in ieder geval had je iets dwang kunnen, ja. Ja. Dat denk ik wel eens van moeilijk volle veerkracht en wat jij dwang kunnen. Ja, we hebben een verrekt makkelijk leven. Ja. Nou, zo nou en dan gebeurt er iets triest. Hoe maak je in vrede dus naar een perspectief horen en een goed zin? Als je op Lampedusa onspielt binnen. En je vrouw is kwijt en je bent verdronken. Ja, dan kan ik me haast net in. Dan denk ik, dan zo, ja, je wilskracht om te leven is altijd heel fier, gelukkig maar.
Maar ik loop ook mezelf op mijn gewicht of in het wetter zo de mieter is zo. Wat heb je dan? Dan heb je net zo'n volle stoere praat meer over. Nou, je moet de donkere kanten van het leven. Nee. Hè? Nee, Wij hebben altijd als die is nou je praten ja, van achter ze van ja. Nou, Mooi gelul daar, ja. stelletje. Ja, dat je de moeilijke dingen beleefd hebt om het mooie te zien. Ja. Stelt hij. Ja. Er ligt nog een boekje daar in het Zoiets. hoekje onder landschapspijn. Ja? En ik zeg, wat is dat voor raar? Nou ja. En dat is een boek van Hanneke de Jong. Hanneke de Jong die had hier een bannenboek geschreven. Voor Friestalig bannenboekje voor tieners. Middelbare school bij. En dat beschreeuwt het vluchtverhaal van een famke van Zoontje uit Syrië. En dat is waar gebeurd. Zij kent het famke. En zij had, en dat vind ik fantastisch, dat ze dat schreeuwen had. Dat is in 2015, precies in die periode, dat Europa, dat lange lint van vluchtelingen terug Europa lukt en dat famke weer daarin van. Ja. En in haar eentje. Zo. Zoontje niet toen. En haar huitemem die wende in Aleppo, of zij dus ik. En haar huitemem zei, wij komen hier net meer bij, maar dan moest je bij gaan. En Hoyt had haar zelfs traind, dus die is een paar nachten mooi haar op een soort van survival gaan daar in de omgeving. Om haar te leren van, nou ja, sliepen kun je onderbreken dan. En hier en daar kun je wat eten proberen te vinden. En dat Maar soort dus dingen. in de wetenschap dat je elkaar net moet zeggen. Ja. Ja, en toen had ze dat famke, en zij woerde het zelf ook, ja, maar eigenlijk gewoon een trokie van nou, doe maar. En die is naar Turkije gegaan en mooi aan boord zien naar Griekenland en te voet en liftend en vooral te voet uiteindelijk in Nederland uitkwam. En nou ja, dat ben hele andere wedstrijden als wat wij toen te horen. Maar ik vind het wel mooi dat zo'n verhaal opgeschreven werd. En dat zo'n verhaal van ben begrijpelijk, of begrijpelijk, net omdat het simpel is, maar heel indringend, omdat het heel direct is, verteld wordt. Ja. Dus dat vond ik een van de mooiste boeken die ik lees na de oren. Dat boek van Hanneke de Jong vond ik echt fantastisch. Ja. Ik denk dan voor wij ook kunnen we daar misschien wat helpen of kunnen we daar wat van. Of, Ja. die neiging heet, ja. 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 Daar is het leven dan net van maken om ze. Nee. Nou had ik toen die actie ongevoerd, toch? Voor de naar de bron in Ljout. Ja, klopt. Ja. Kun je het wel weer beginnen? Dat lees ik, ja. Ja. Maar dat lees ik een soort gevoel van we moeten helpen? Ja. Als je zo'n verhaal vertelt, dan... Dat is nog volgens slimmer. Maar... Ja, nee, maar daar wil ik dan echt verdrietig van, zeg maar. Ja. Maar bij die jongen vond ik dat je zeggen op Facebook al van... ken je, weet je wat hij is? Maaike, die zijn huisgenoot, had ik die nou al volgen, dat weet ik eigenlijk net meer, maar... wat een ellende. En dus ik van die mensen die eromheen wennen en alles kwijt en net verzekerd. Ja, als het dan een verrekt liedse moeite is om even wat te doen. Maar je kunt de hele wereld net oplossen. En dat syndroom hangt nou wel eens wat dat ik denk, nou, wat kan ik doen? Of dat ik ergens via dat er een vrouw op de rit stiet, maar het waar bij en zeg ik, nou ja, is het in de buurt van Rotterdam? Wat voor kleermaat had ze en dat is net uit een soort salvend, maar omdat je als dat verrekt weinig dwang kennen onder het verdriet van mensen, denk ik, nou, als je ergens iets dwang kennen, ja, dan moet dat eigenlijk wel. Dus ja, maar dat is omdat ik me dus dat rekt me altijd heel bot, dus ben ik gewoon een week al. Maar ja. En tik ze net op het moment dat er iets, dat zeg ik, oh, dan gaan we weer. Zo die vrouw die bananenschil 24 meter verderop lezen zocht. Oh, er komt een ongeluk, oh god, dan moet ik weer. Nee, maar het is gewoon meer...
Op een gegeven moment werd ik van die verwachten, bedoel ik. Nee. Nee? Nee. Dat leer ook net. Nee, wat ik bedoel... ik help echt wel eens mensen met yield. Maar die gaan er nooit vanuit dat weer eens komt. Of wat het van specifiek doel is. Dat ik zeg, nou ja, die in die busken steken, maar die catering bedrukken, dat krijgt aardiger in. En hij krijgt een band. Nou, dan betaal ik dat busje. Het komt verder in de komende 10 jaar weer waarom. En dat het net waarom komt, bad karma. Ja. Maar ik geloof net dat mensen dat nog verwachten of zo. Nee. En dat zelf ik net van diezelf? Dat is zelf op een gegeven moment diezelfde druk op lijst van nee. ik moet helpen? Altijd binnen mijn macht looit. Dus krijg ik eens beppen. Ik ga elke week. Dat vind ik dan mijn vrijwilligerswerk. Ja. Het klinkt wat steriel, maar dat is dan mijn taak. Die ik goed dwang in. Maar als ik net fit ben, ja, dan slag het dat net. Of als ik eens een man wat minder hield, nou, dan doe ik dat net. Of zo. Nee. Dan ben ik meestal die dat heel cynisch uitlezen kennen, hè? Van helpen door je uiteindelijk alleen maar van je eigen ego en dat soort dingen. Ja, al die mensen die in Afrika putten slaan, die vielen hun daar heel goed bij. Ja. Maar het is bij mij altijd wel uit echt een soort onrecht of onrechtvaardigheidsgevoel. Of als er naar zo'n famke beschroest. Ja, daar word ik voor het misselijk van, zeg maar. Dus dan... Ja, dan... Of wat ik dat is Beppe het weekend geen bezoek krijgt, dat ik dan... Ik keer er net omheen of zo. Maar in de wetenschap dat je net de hele wereld redden kan. Ik lees... Ik zeg eigenlijk geen journaal. Nee. Ik lees net de voorpagina's van de kranten, want ik weet dat er al je ellendige verhaal niet staan dat ik dan niks ontwang kan. Dus wat je in je liedse cirkel dwang kan, nee, dat is dan mijn... En op zich maar yield, maar naar UNICEF of zo. Ja, dat is het. Ik Johnny de Mol, die het mijn vrijwilligers mijn bootjes mee kan redt. Nee, dat vind ik echt knap. Ja. Dat er zijn veilige leven en zijn carrière, nou ja, even bevriest. Maar ik nog dat hij weet dat hij mijn hasses vol mijn ellende weer omkomt. Nou, ja. Dat viel ik mezelf wat een suter. Maar ja, het is zijn keuze, maar... Ja, maar het is knap, absoluut. Ja, dat vind ik echt moedig, ja. Maar vind ik verdij zo dood. Nee, misschien niet moedig, maar wel lovenswaardig. Ja, is het net gewoon? Nee, want ik doe het volle minder. En mij een heel soort mensen doet het volle minder. Dus het is net gewoon. Maar misschien is het een soort... krijg eens maar de belasting of zo, als je het maakt. Mensen die het soort missen kennen, die betalen een soort belasting. Ja. Nou, als ik een soort missen ken, of energie haal of leefde haal, nou, dan betaal ik een soort levensbelasting. Ja. Soort zo net weten. Ik stap in mezelf vol met al je positieve vestjes. Ja. Met er een soort leer dat je voor het jaar kent. Ja. Nou, dat werkt. Want daarmee helpt zo de mensen. Ja. Dus, maar ik vind het wel een logische verdeling dat ik in box 3 zit. Ja. En als ik het even net haal, dan doe ik het net. Nee. Dat denk ik. Maar kent die onreden, hè? Ja, dat denk ik wel. Je komt erachter dat het volle met geduld nog haast. Je houdt het niet gerust en daar toch? Of het ken ik iets van onrust? Ja, van god. Oh ja, elke week. Ja. Ik mat weer. Ja. En hoe tref ik haar aan en ja. Maar het is een soort... Uiteindelijk maar zelf ik oranje blijven. En uiteindelijk maar zelf ik eens een keer een dag. Oh ja, misschien. Maar ik neem ook wel eens vakantie. Ja? Ja, of deze weekend ook. Volgens mij ben je toch altijd bezig. Nou, ik ben nou dwongen door die zwangerschap dat het echt net woe. Nee, oké, maar dan kom je net, dan ben je net lekker ontspannen. Dan ben je gewoon net fit. Nee. Maar als je fit bent... Als ik fit ben, denk ik wel.
Nee, maar als het fit bent, ontspant die wel eens een dag? Ja, ik weet, ja. Ja, ik lees de krant in bed. 10 minuutjes. Nee, wel langer. Ja, nee, wat ik graag zo Alleen doe. nog op snijden. Ja, opsnijden. Ultieme rustdag. Nee, ik ontspan terug in mijn eentje disco te houden dus. Dus dan heb ik de koptelefoon op. En dan weer hele blije muziek. En dan doe ik in mijn iets door het huis. Ja. En dan was het haast als in de zin de Dorit stapt. En Ja. dat vind ik ook weer heel blij. Woehoe, zo ik in doen zie en er is muziek. Ja. Maar Freet de Jong is de mooiste jongvaar. Ja? Hij is het hele weekend nog vader. Hij is echt vaak op Freet hele leuke klussen of vergaderingen. Nou, en dan ga ik in mijn eentje disco. Ja. Ja. En dat mag ik niet zien? Ja. Ja? Ja. Ja, dat giet ik wel mooi playback en gepaard. Dus, ja. Dat is dus maar de ruige variant van de NPS-dans. Ja. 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 Nee, ik heb wel eens een keer met Walter, want Walter die ging gewoon net zo goed doen, zie. En die mat dat gevoel ik eens hadden. Heerlijk, dat je gewoon een totale debiel door de kamer ging kennen. Ja. En, maar de muziekleiding. Ja. Dus ja, maar je kan niet dansen. Nou, ik zei, maakt de kamer helemaal donker. Dat is het mooie van de donkere kant. Ja? Ik zei, ik zorg net. Nou, 5 minuten heb ik daar heel even zien. Ik zei, ik zorg net. En liet de muziek maar gewoon. Ja. En wie prachtig. Hij kan net doen, maar als het gaat over onttrekkelijk. Ik vond het leuk dat hij gewoon totaal die wat hij maar dacht. Ja. Ik denk dat hij ongeveer zo bijstier. Ja. Ja. Maar dat heet niks. Ja, dat vind ik wel leuke dingen. En Ja. zo is NPS-dans ontstaan. Ja, nee, dat wie daarvoor al. Ja, toen wie het als een soort... Ja, we konden ze op oorlog op het stroom. Ja. Ja. Dat Maar doen ze het dan wel? Ja. Ik mat zei ze. Voornamelijk als ik maar de best in de auto was ging. Oh ja, dat is bijna altijd wel leuke momenten. En ik denk wel eens van, als ze aanstaan je er door binnen, dan hoop ik al dat ik het warm blijf. Ja. En ik denk dat wel dat ik het doe. Ja. Maar met mama koor is wel... vooral dat, ja. Ja. Vooral dat. En ik zit er helemaal net zien op als ze er door gaan. Eerst 2 keer als het door is. En dat is al prima. Maar dat ben wel van die dingen, denk ik van ja... Die tredden, die viel nou wel de druk dat er doen ze weer wat. Nee, maar dat ben wel van die dingen die ja. waarvan ik me voorstellen kan je later ouder bent, dat je denkt van dat wie vroeger thuis wel mooi. En dan is het jammer dat we dat niet meer doen. Ja. Dus dat soort dingen, maar je wil proberen erin te houden. Ja. En jongen je mee onder het oude wasje? Ja. Wat wordt er jong? Wij zetten altijd muziek op. Altijd Leonard Cohen. Nee! Nee. Ik heb een heel zwaar leven. Nee, dat weer van die rituelen. Dat je om en om een nummer uit ziet je mooi en dat soort dingen. Zo. Dus maar, Martin Garrix versus The Dire Straits. Alles. Leuk. Alles. En het leuke vind ik, want wij zijn thuis wel we draaien een heel soort muziek en altijd verschillende soorten en maten. Dat dus band die ben, die houden van Tom Odell en alles wat op dit moment spannend is in hun eigen. Ja. Maar zo hoor ik echt van Neil Young. Mooi, en zelfs van Leonard Cohen soms. En, dus dat spectrum is vrij groot. Ja, dat vind ik leuk. En bij alle draaien. En dat vind ik echt fantastisch. Ja. Wij hebben, als Laurens bij ons is, hebben de weekendklassieker. Ja. Of tenminste, dat hebben Walter geïntroduceerd. Ja. Eye of the Tiger of maar ik Tour of Duty. Maar... En dat vind ik dan ik dan kom je bij dus ik steeds meer hoorzetten, maar dat soort klassiekers. Ja. En dan roep ik, jongens, dit is werkelijk zo, dat kan nou toch echt niet meer. Zo komen ze nog om mijn bed, zo burning van. Maar dat vinden zij dan toch weer geweldig. Ja. Ik heb heel grappig. Stien wie de file en we gingen dan heel aan reden en toen wie er nergens een wegopbreking en toen ik al zwanger nu net zo fit. Ja. Toen hebben we de hele 90's slechte hits en dan dat is toch een hit, want dan Poing Poing en Barbie Girl, hoe stoer had die is. Hoe heet het Poing Poing? Rotterdam Termination Group of zo, toch? Poing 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 Poing. En gewoon muziek, dat vind ik wel leuk om Walter. Hij neemt hem dus ik maak nou een kantatendienst. Ja.
Dus, en dat kan ik nog wel waarderen. Ja. En nou de Matthäus voor kinderen. En, Dat is wel mooi, hè? Dat je maar dat hele spectrum proberen Ja. te krijgen. wij zijn opgegroeid met ABBA. Ja. En, Maar echt nog eigenlijk best wel leuk soms. en BZN, Jeppa Jeppa, dat is al... Nou, dat vind ik een jiptepunt. Dat Ja. vind ik echt een jiptepunt. Ik moest ooit eens volgens mij voor een heel stoer interview bij 3FM. Wat was je eerste concert? Ik denk nou in het rolstoelvak in een klink in Kouden bij BZN. Oh. Ja, mooi. Maar wat ik dan wel weer leuk vond is, en dat heb ik altijd wel mooi vond. Nou ja, mystiek uit koe soms hut en dregen en nette pijlen. Maar die leefde tussen hem en Mimem wie heel mooi. Ja. En dat vind ik nog steeds leuk om daarom te denken, is dat ze dan muziek hier en doen, echt stijldoeners niet een keer. Ja, ja, ja. En ik heb stijldoeners die ik van hem leerd. Ik ken het stijldoosje en dat vind ik eigenlijk wel jammer. Ja. Ik heb dat nooit geleerd. En omdat ik een beetje eigenlijk hetzelfde als het flirten en die dingen we hebben niet zo in, Ja. dat ik altijd bij stijldoosjes van ja, dat is zo'n. Eigenlijk is dat nep, ja, dat Ja. komt niet uit je ziel. En dus dat wil ik nooit leren, totaal oninteressant. En nu denk ik van. Nou, vind ik het eigenlijk wel krijg, jammer, wanneer misschien besteed wou die? Hm? Wanneer besteed die? Duurt nog even. September. En hoe heet die vrouw? Anja. Ah, jij? In september? Danscursus. Ja. Nou, Hoe heet die in Snitsik alweer? Heel bekend, toch? Weet ik niet. De Al bekendste hele die ik ken is volkstammen. Zakelveld. Ja, in, precies. in Dat is Ljouwert. Ljouwert, ja. Ja. Wij in het dorpshuis van Wolsum hingen wij donsles. Ja? En ja, ik denk dat die man al Dorpshuis. verstoren is, dus Ja. ik door het wordt te zitten. Ja. Gingen we maar groep 7 en 8 of groep 8 of de eerste klas, ik weet niet correct. We krijgen op het vat zetten. Ja. Nou, donsles. En die man die het altijd voor, maar zijn vrouw, die zit Ja, altijd ja. aan de bar en die mocht ze nou en dan even opdraven komen. Maar die sliste die man. Ja. En dan komt de hele tijd slow, quick, slow. Dus wij lijnen daar alleen een mooie stel pubers. Helemaal plat van het griezen. Ja. En nou ja, we willen meer doen dan mijn S, maar slow, quick, slow. En die man die net in de gaten wat wij daar Nee, hè? zo, nee. Of wij had het verdrongen, ik weet het Fantastisch. net. Mooi. Ja. Maar daar zit een ontspanning in het donsje. Ja, absoluut. En in de auto, dat is mijn koninkrijk. Echt, mijn auto. Ja. En de muziek draaien en moois jongen. En, ja. En dat, ja. En dat is ik van dat ik draai Friese mannenkoren. Ja? Dat is Bakersie muziek, ja. En heel klef, vistelvest, ik Fries om Utens. Ja, vind ik vreselijk. Ja. Ik zit er net onder wat. Nee. Maar ja, dat echt een mooie Frieske of Pieter Wilkes, maar echt een CC door Wierenzee vind ik fantastisch. Past je goed, ja. Ja, ik had er niks mee. Nee. Waarom vind je dat mooi? Dat had iets van massa en het is stuwend en het is die man aan zich, gewoon per man die stem, had net volle. Maar man mijn koor had het iets heel, vooral CC door Wierenzee. We had ik draait op mijn fysiek op Spakers in begrafenis. En mijn gedicht voor hem ging daarover. Heel kwetsbaar en brekbaar zeg maar. Van nou, dat kan elk moment iets te water, maar omdat het mijn koor draagt. Ja, wat luistert draag je het heen en de tekst, ja. Maar ja, langzaam uitrollen, zeg maar. Ja, en dan wist ik dat veske, Liekers de Zee, dat komt altijd weer om. De koor wordt weer omgevuld en nou, de stem van de Spaken zit er als Kofke net Marien, maar ja, dat vind ik echt mooie muziek. Ja, hè? Ja. Ja. Ja, dat rekkertje, ja. Wil ze mengde koren, nou, dat vind ik gewoon. Maar al die mannen op een richtje. Dat is mooi. Ja. Misschien al dat mannencomplex wordt een beetje goed maken. Door al die leve man die zulke mooie teksten. Dat ik gewoon steen blijven. Dat ze net voortgaan. Dat is ook wel mooi. Ja. Ze doet dan al wat goeds. Ja. Ze jongen in een koor hoe mooi het Friesland is. Ja, zoiets, ja. Ja. Oh ja. Oh, is er wat? Oh nee, Nee. ja. We moeten eigenlijk even een doormatje of zo gaan mogen. Of een kleedje. Ja. Hast je al muziek in nou? Oh nee, het is kwartier voor 5. Oh ja? Ja. Hou dan maar een oren. Ja.
Jeetje, maar wat... We moeten dan heel soort dingen mee praten. Ja? Ja. Nou, dat is het zo lang uithast. Dat wie mijn grootste zwaar. Ik denk, ja, even uit 3 uur en nu is mijn leven was een beetje uitgekomen. We zijn dan deze jaar dus. Wat? We zijn dan deze Denk je jaar dat? dus. We maken dan heel soort. Nee, Ja, hier is een dat valt wel wishlist. mee, hè. Ik word daar nog wel in met de oude Friesland en de Friese ziekte en die. Dat zit hier nogal heeg. Nou, ik ben zo benieuwd naar Ik mag nog even iets... die dubbele houding jegens Friesland. Dat was iedere keer voortgeest en weer waarom komt. En nou, was nou correct verteld hoe zo'n mannenkoor en zo'n CCOW, dus wat eigenlijk iets heel sentimenteels is. Ja. Natuurlijk het niet. Jakkers ik iedere keer die provincie vooruit, want Friesland is gewoon te lieds. En, Ja. Maar dit is dan weer, dan kist de titel nooit, denk ik. Was Oh ja. Was ik nou een stukje krentenballen? Nou ja, of even niet. Of gaan we straks echt ontbijten? Dat kennen we natuurlijk ik wel. Poeh. Maar dat let ik gewoon bij. Even zien, wat ik Want we kunnen ook gewoon een beetje trots maar en trots haffelen. Ja, door dat maar. Telkens Lietse bietjes is... Het is van die Maar toestand beter. De ochtendmisselijkheid begint nou... ja. Begint die op te komen? Ja. Maar die hier ik al oren liggen verwachten. Dus het is Oké, maar winst. mag ik daar wat aan doen? Kist daar wat aan doen? Nee, ik eet even wat... Als dit worst of mast of die Delia worst mast zeggen, ja? Maar ik moet die net... Deze hier nog. Zoek een goed clean, wezen. Ik heb wel het idee dat ik al zo wiet als de... Nee, volgens mij. Hè? Nee? Nee, volgens mij wel mooi. Nee, dit is dik net. Komt het ik nog heel correct? Ik zet hem nog even. Ik neem wel... Oh ja, wat wetter mag ik zelf. Kan ik wat voor je doen? Nee, het is helemaal Nee? best. Was boete? Ja. Maar dat wil ik zelf oppakken. Wie? Jo, dankjewel. Oh ja, over Friesland. Ja, wat is dat? Ik leeuw net dat wij de Friese ziekte hebben. Want als je dus door heel Nederland werkt, Ja. dan zei de gemeente, of provincie Drenthe, als er een congres haast. Ja, weet je waar we niet zo goed in zijn? Om te vertellen wat we echt kunnen. Ja. Dus ambitieus, ja, het is allemaal een sessie is ook goed genoeg. Ja. Oh, dat hoor ik in Friesland ook altijd. Ja. Tenminste, dat hebben wij commentaar. in Friesland ook. Ja, oh, dat hebben wij in Friesland ook. Ja. Nou, dan komt in Greens. Ja. Bij VNO-NCW of weer. Ja. Nou, een economie-debat. Ja, en wat dan zo opvalt is, de start-ups in Amsterdam, die roepen allemaal dat ze fantastisch zijn. Ja. En in Groningen slaan we onszelf niet zo op de borst. Ja. Zo, dat hebben we in Friesland, horen we dat ook altijd. Ja. Ik dacht, nou, misschien is het iets noordelijks, dat keer nog. Nou, en dan kom je in, waar weet ik alweer? Oh ja, Gelderland. Ja, wat we met bestuurlijk Gelderland meer moeten doen, is gewoon meer verhalen vertellen. Waar zijn we nou goed? Ja. We zijn helemaal net in Friesland uniek. Maar dat bedoel ik helemaal niet met de Friese ziekte. Ah, kom, ja. De plegerspier. Want dat is volgens mij wel van, lege ambitie. Of, Nee, dat is net wat ik bedoel. Nee? Nou, het had er wel een beetje met de maat in. Nee, ik bedoel met de Friese ziekte dat wij eigenlijk precies wat er het sentiment rond culturele haastheid is. Maar het gaat me eigenlijk helemaal net om culturele haastheid. Want volgens mij is het heel breed. Bij ons gebeuren. Dat wij zelf net het heft in handen nemen. En altijd hulp van boeten inroepen. En vervolgens zeuren dat het net goed gaat. Waar is dat vaker gebeurd? Bij grote bedrijven, bij in het, Ja, ik weet het net. in Ik bedoel dat openbaar net, bestuur. Hij heel vaak op een of andere manier is zeg maar de top Ja. in een bedrijf of in een openbaar bestuur of in een organisatie. Dan hebben we heel vaak mensen van boeten Friesland. Nou, terug naar de klus is, omdat de bestuurders van boeten Friesland komen. Ja, ik zit even te denken hoe nu alle Frieske deputair en de Fries makken. Maar ik bedoel dat dus net zo, maar ik ken de voorbeelden net. Nou, culturele hoofdstad.
Oké, maar goed, dan is het hoe die skiën. Ja, want ik wil eigenlijk... Maar, Culturele hoofdstad. ja, Zelf begon, hele bidboekgroep. ja, fantastisch. Ja, Geweldig werk in. Ja. Geweldig bidboekschreeuw. ja, Precies goed. ja. En vervolgens turen we een organisatie op. Ja. Hadden we mensen vermoeden, want zelf kennen we dat net. Of denken we dat we dat kennen? Stuart, Emmy, Klopt. Klaas Sietse. Ik zie geen mensen die het van het eerste horen er nog zitten. Ja. Maar een artistiek leider. Ja. Een zakelijk directeur. Ja. En er wordt een aantal mensen boven gezet. Waar hier die zakelijk directeur wijzen maten? Namen, rugnummers. Maar ik wil nog maar jou in mijn verhaal. Nee, maar het is wel... Het gaat mij er net om, het gaat mij erom dat we vervolgens, in Leven Found, dat vind ik zo'n mooi voorbeeld, dat we vervolgens klagen van, maar ze doet net goed. Oh ja. Dat bedoel ik eigenlijk. Ja, oké. Net zozeer, dus van- het is een 2 of 3 trapsraket. Ja, we ja, denken ja. dat we het net goed genoeg kennen. Nou, hadden we de mensen bij. Ja. En vervolgens gaan we onder de kant zitten klagen van, nou, maar zij doen het net goed. Zij snappen net wat wij bedoelen. Ja, zo. En vies het lieke kwalijk dat we mensen van boeten hebben als de derde fase dat we beginnen te zeuren? Wat is het meest? Ik vind de laatste fase vind ik het slimst. Ja, dat gezeik. Ja. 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 Maar dat zit bij mij op één lijn. Maar de bouwvakkers die in het busje naar de Randstad gaan, Ja. omdat we zelf net ondernemingszin genoeg gaan om meer grote zelf ondernemer te worden, Nou, je de vraag op de... dan gaan we daarheen. Ja. En vervolgens klagen we over die arrogante randstedelingen die tussen Ja. ons behandelen. Dat jij zo echt zo? Ja. Nou, ik vind altijd dat er ik vind dat wij eens raar verhouden tot gezag of zo. Ja. Ja, en ik dat de Ronstedt. Ja. Ik vind hem wel... Ja, maar die show dus eigenlijk als het gezag. Ja. We hebben ik binnen Ja. als het gezag. Ja. En vervolgens zeiden we van je mijn eikels. Ja. Ik vind wel altijd dat we... doet ik naar Hilversum ging te werken. Dat die mensen heel ingewikkeld door als een jeutje, hè? En hoe is dat dan bij BNN en Ja. nou ja, letter nooit BNR hoor, maar wel altijd over, nou ja, deren en mensen meen ik had er wat gebeurt met de culturele haatstijd, dat mensen uit Hilversum mij dan bellen om te leren hoe dat zit, of ja, hoe wordt dat dan nou zien vanuit de Hilversumse media of over randstedelijke, weet ik vol, hè? Ik zie mijn werkgebied is Nederland. En het plak dat ik me thuis viel, is Friesland. Maar ik denk net van, in Friesland maak ik het fine en rijden, want dat is mijn plak. En dat jou nevens mij een wat zoener beeld over... en ik snap wel, als je timmerman binnen in Bozem, dat je net van, nou ja, van dit gevoel dat je er in de week ergens ooit weer ging. Maar ik vind het bijvoorbeeld bij de creatievelingen, of ik heb bijvoorbeeld bij Stuart Boots met de Rick verloor, trap je die zelf eens onder die reet en dan je een oorplak. Ja. Om eens te zien hoe het er gaat. Ja. Om het thuis even te relativeren of om dingen te leren. Nou, hij komt dan vaak culturele haatstijd over de hele wereld. Dus dat zie ik het hij wel op. Maar het helpt je wel om wat luchtiger te denken over wat je ervan vindt. Ja. En dat maakt het dat ik... Had ze nooit een neiging gewoon om te zeggen van, ik ben weg en je ziet mij hier niet meer? ik zou En niet dat- weten waarom. Nou, misschien is dat wel een onderdeel, of zou dat onderdeel wezen kunnen gewoon van je persoonlijke ontwikkeling die je erom mooi ziet. Dat je eerst even die afstand nemen maten om later in een soort van balans te komen van nou, ik doe het al wel vinden. Nee, want dat zou een soort onvrede wezen. En dat had ze nooit gehoord? Nee. Nee? Nee, want wat ik steeds opgroei in Blahuis is denk ik het beste wat me elkaar is. Ja. Daarom ben ik bij de Dwarpskranten gegaan, daarom ging ik bij het toneel, daarom joeg ik vankers op volleybalcoaching, wist ik zelf met waar je volleybal had. Dus ik kies daar een heel soort dingen aan.
als ik in Amsterdam opgroeid wie ik een van de volle famkes die het misschien wel iets schroeven worden. Ja. Dus in Friesland krijg je echt de ruimte om je te ontwikkelen. Ja. Net zozeer dat we dat voor uitsprutsen in een soort cultureel manifest. Maar omdat het gewoon net zakelijk is. Want je bent maar met 200 man. Maar is er net de behoefte om te omjaan... Nee, dat druk ik verkeerd uit. Is er net de behoefte om die te omringen met mensen die hij stimuleren kon? Met schreeuwen of met... Dat waat ik die in terug... Seco Ritma, dat waat ik die en terug mijn maatschappijleraar Bert Colli in Balzen die zei, de masterjournalistiek in. Ja. Dus en het is wat oors, zit maar thuis. Dat is met hem, doet ik zei, ging naar Kampen of naar Zwolle. Nou ja, Suve begon te googlen en zei, dan mag je wel stukjes kroon. Ja, dat wie nou correct het idee met hem. Ja. Dus dat ja, dat maar de thuissituatie te krijgen. Kist dat wel, komt dat wel goed. Maar net maar dat Frieskes is maar. Ja. Maar ik vind dus wel dat er maar een te grut ontzag zien wordt naar wat er uit de Ranenstad komt. Ja. Maar dat is omdat we sinds ik in de Ranenstad vrijer ben om te zien wat er wel of net goed is. Dat toch, voor uw gevoel, maar me ik een hoger niveau bereiken. Want ja, het kan altijd beter. En ja, ik zie gewoon een soort zaken. Ik ben culturele haatstijd, maar dat weten ze ik, omdat ik met haar in gesprek ben hoe ik daar naar zie. En dat door zo'n ongetwijfeld mee horen meest en ik. Maar ik in de media, lokaal en regionaal, waarvan ik denk, kanonnes is. Als je hem nou eens wat eerlijker tegen kan zijn en evalueren wat er gebeurt, dan krijg je betere producten en dan hou je elkaar scherp. Ja. En dat ik verslag jou is... Maar ja, we houden elkaar wel een beetje in die wurggreep natuurlijk. Want we moeten weer met elkaar verder. Ja. Dus we zijn net te snel... Nee, maar dat heb ik dus net. Want ik ben net afhankelijk. Sterker nog, ik ben nou in gesprek over dat ik misschien wat dwang heeft voor de culturele haatstijd. Maar ik ben in het beginsel vooral vrijwilliger, die het altijd nodig is, een sessie om elkaar kletst. En dus viel ik me vrij om te zien wat er... wat ik gewoon een ruk vind. Ik wat goed vind, ik deel een heel soort op social media. Mijn vrienden uit de Ranenstad die denken, we gieten het hooier hoor, maakt het me niks uit. Want ik vind het mooi. Maar als je dan net afhankelijk bent van die setting, dan kun je gewoon wel eerlijk zitten waar het op steert. Ja. En Marguerite ontzag of ze zeggen, goh, wat interessant bij BNR. Nou, ik vind dat Irene Overduin een fantastische economische pagina altijd vult met hele goede bedrijfsverhalen. Dus wij doen hetzelfde werk, alleen dat ik doe het in het Nederlands. Of in Amsterdam. Oh. Dus ja, zo ingewikkeld is het net om hegerop of van hun gevoel dan. Maar om het breder te zieken. Die Friese ziekte weet ik net zo van als ze dan zeuren, van als ze dan... Want dat gezeur komt vooral van boeten. Dus we laten de 11 Fountains bedenken. En ze kunnen net een slagmaat zien om te vertellen waarom dat een goed ding is. Nee. Ik vind wel... wat vind je ervan? Ja, de laatste pas... Een verhaal, ik weet net altijd het verhaal is, maar hoe de achtergrond van 11 Fountains. En toen dacht ik van ja, maar wie dat nou vertelt, dan wie iedereen toch enthousiast was. En want ik weet er net heel cynisch over, maar ik zit ook wel wat ziekje naar van. Hoe kan ik nou voorkomen dat ik daar cynisch over word omdat het oplossen? Dus aan de ene kant vind ik het geweldig dat het internationale kunstenaars en mooie dingen en prachtig. Aan de andere kant. Laat er een dikke vissenkop komen, wils dat de omwenden is, maar wie nou, ja. Maar toen jij ik het verhaal van dit gaat heel erg over de ontstaansgeschiedenis van Friesland. Je had alles te maken met water. We hadden niks over dingen. Vooral in dat kleigebied, zeg maar westelijk en noordelijk Friesland, werd die alle sterren ik lezen. Ja. Niks over dingen als met het waterondergang.
Dus dat water is meer als werk bij u is elixir. En zo'n fontein, die let het water omheen komen als een soort van bron. En dat is dus uw bron. Is dat dan in een interview? Lees dat verhaal uit en dan word ik enthousiast. En dan is het alleen maar geweldig om te jaren dat mensen oorluiten vraagt. Dat verhaal te jaren krijgen, daardoor nadenken en daar iets creatiefs mee doen. Prachtig. Is dat? En waarom had dat dan zo? Het gaat wel zo harkelig en moeilijk. Ja. Maar ik zit er net tegenover op om te chatten als dat nou aan de projectleider leidt of aan gemeentebestuur leidt, is het net goed, weet ik net precies. Maar dat vind ik dus heel jammer, want ik denk dat je eigenlijk vrij makkelijk mensen enthousiast krijgen kunnen over dat 11 Fountains. Nou, daar ben ik op Facebook ontstie iets. De Waterborg deelt een column over een ingezonde stuk over toerisme en de culturele haatstad. Ja. En ik hier dat deelt op Facebook, maar de opmerking: zullen we hier nou eens een joen organiseren? Ja. Ik kan me notabene aanmelden als vrijwilliger, dus ik word wel organiseren. Maar waarom? Ik sjur alleen maar van die ingezonde stukken weer. Met het zagrijn van Adrupt. Ja, ga naar die dwarpshuis en ga importeren en lees dingen uit en ga in discussie. En nou, dat hier werken ik heel best ken. Hè? Dus, en dat hier ik deelt en daar kwam een hele treed zo'n reacties. Ik ben net zo'n debater of ik meer taskhager. Maar dit voel ik wel echt. En nou, daar is uiteindelijk een peteer uitkomen. Nou ja, wat houten betoten zeg maar van die culturele aanzetting. Ik zei, ik kan hier Rotterdam net uitlezen waarom wat mensen iets wat 2018 naar mijn provincie komen maten. Nee. Dat is raar. Ja. Het is mijn werk om verhalen te vertellen en dingen zien te lezen. Nou, toen ik het bidboek lees, toen was ik daar heel enthousiast. Ik ben eigenlijk nog steeds vol. Ik wil net in het kamp van cynici zitten. Weet je wel? Ik wapen niet meer in. Maar toen was ik heel enthousiast over dat bidboek, omdat dat een heel duidelijk verhaal was van... Ja. Wij willen, dankzij Culturele Hoofdstad, willen wij een soort van omslag maken van achterstands plattelandsgebied naar eigenlijk de moderne maatschappij. En daar kunnen wij, juist als platteland, kunnen we dat in ons voordeel aan boeren. Ja. Dat plattelandsgegeven dus een keer net een nadeel is, maar een voordeel. Dat wij in goede harmonie met ons landschap en met ons culturele en natuurlijke waarden een soort van identiteitsbewustzijn vinden kennen. Inclusief vernieuwingsdrang en openheid naar de rest van de wereld. Daarin je dus eigenlijk voor op zeg maar het luie of het arrogante stedelijke gebied. Het Sjoerd Bootsma, nou ja, voor mij het fantastisch site. En als ik met hem praat, dan word ik echt wel begeisterd. En hij had dat echt in hem zitten. Ik mooi Welcome to the Village, ik dien. Ja. Echt verschil mooi en een cultuur mooi met elkaar. Maar die zou het eigenlijk zet de tv uit en doe iets. Ja. En dat is wel het gevoel wat je... Ja. Ja. Ik maak altijd de foute taalgrap, maar van we hebben in Friesland dom maar gewoon. En dat boer je om dom maar gewoon. Van nou, Ja. En daar word ik enthousiast van. Ja, maar ik was dus ook heel enthousiast van zeg maar dat scanneren-idee van jeetje, maar wij kunnen voorop rennen in Europa als we dit goed oppakken. Want als wij goed in harmonie met onze omgeving en vernieuwing zijn, dat we dat ook bij elkaar krijgen, daar hebben we goddorie voorop. Weet je wel? En dat gevoel, en dat zit in het bidboek, dat vond ik echt fantastisch. En volgens mij moet je dan verhalen zien laten, waarbij dat in de praktijk gebeurt. Ja. Dus bij de brain drain is een iets wat in soort regio's plakvindt. In Friesland komen talenten weer om. En dan ga ik het net door in van 34 die daar centen gewoon in Amsterdam zitten. Maar ik bedoel dan echt jonge mensen die bij festivals als Welcome to the Village echt prominente plakken krijgen. Ja. Of bij Asterix. Omdat oren tijdig zijn het is tijd van nieuwe generatie. Ja. Voordat wij 35 worden met je weer nieuwe mensen. Ja. Vind ik een geweldig verhaal. Ja. En ik heb zo 5 portretmoties van mensen die
Zie ze, ik vind het hier. Hè? En ik ga je maar sorry dat ik die onderbreek, want ik dacht van we dwarrelen wat voort. Ja, nee, maar dat bidboek die begin van dit ding hier van ik ken het in Rotterdam net uitlezen. Nee. En ik reageerde erop van dat bidboek, dat wie dus heel goed uit te lezen. Ja. Maar dan alleen het letter is dat al je wat ze nou wat voortdoen of wat verwetteren en dan kom je in vervelende... dan mag er een programma voor mij zien. Ja. En dat is nou best een slag. En ik vind dat als dossiers naar de hele line-up om projecten. Ja. En als je dan even... ik jij heel tijd een moes, of je dat te wien? Nee, dat is net een moes. Dat is wel wat, maar dat is net een moes volgens mij. Denk ik. Maar er zit al maar de voeten los van de jongens. Ja, dat scheelt. Maar als je dan die meerskipsprojecten in het midden zetten. En dan het haken aan en dat skitteren maar onder de toer. En dan en weer een skilderzocht. En je zorgt echt wel, als je even een beetje verder ziet je in die website, al je video's en verhalen, dat je denkt, wauw, basiskwal, dit. Ja, maar dat zit net in de headline, in de lead van dit is uw verhaal. Nee. En die mensen uit Rotterdam, die snuffelen net totdat ze daar onderuit op dat verhaal komen. En dat wie ik mijn punt, van wat is inderdaad oerbleun van dat verhaal. Ja. En ik weet het ik net, ik kom er toevallig ergens in. Ik jaar tot de ultieme doelgroep die dat voor in de holle had. Ja. Ja, dat is, dat komt natuurlijk op zo'n flauw punt, maar dat is communicatie. Ja. Daar hebben we wel wat notenoeren kraakt. Ja. En ik zou je Wermheim... Nou, ik hier de titel betocht... of elke laatste vreed van de mannen... vreed iepen. Het is maar wat het vreegje was... wat die dwars zit... commentaar, ideeën... vreed iepen. Ja. En het is maar uitstuurd naar burgers... die het wat vinden. En die het mooie van willen. En die dat weten hoe. Ja. Maar dat wordt dan... een goed idee... We maken er 2018 café van. Ja. En we zetten in de uitnodiging. Wij zullen je hem vertellen waarom wij... Ja. Daar ga je. Dat zucht ik achter de computer in Rotterdam. Denk ik, ja. En dat is nou net om flauw te wezen. Want bij Sjoerd Feitsma vind ik een geweldige wethouder. Mm-hmm. En die zit dan niet op zijn vrije sneun. Maar mij op het kantoor van 2018. Maar om het hier te hebben. En die wil leren en die wil... verbeteringen aanpassen. Ik vind het echt een dijk van een kerel. Ja. En ziet ik poepjes weer erbij. En die noteert ik en die luistert ik. Dus dat vind ik bij hun beiden vind ik dat heel goed. Ja. De erfenis van Janne Wietske Oornaam zie ik wel echt. Maar gewoon die simpele zaken. Maar als die iepen stellen, net zenden. Dat is net iepen. Maar daar ben ik eerlijk over en hut en ja. Maar kun je zo in je zin zeggen wat er gebeuren moet om de zaak vlat te lopen, maar om iedereen enthousiast te krijgen? Ik heb weer een koffie, hè? Was dat meer denken? Wow. Nou, iedereen komt allemaal van de held op. Dus dat, zullen we nog eentje doen? Ja, wel lekker hoor. Zullen we altijd in de keer slaan? Nou, hallo. Ja, in die zin, dat gaat natuurlijk net. Nou ja, van mij in een paar quotes begrijpelijk. Wist wat mij al helpen zou? Nou? Als ik gewoon elke week bij de omroep in het nieuwsprogramma... op dit stuit nog de artistiek leider, maar raasten die naar je directeur oorscoot. Ja. En vragen van Jurgens beantwoord. En mijn reportage daar elke week in Jurgjout in de meerskipsprojecten. Ja. Je bent toch verdorie mediapartner? Ja. Waar zit dat partnerschap dan in? Ja. In Feesten op Friesland met 28 views bij een YouTube filmpje. Ik vind dat echt zonde yield. Ja. En ik zonde yield van... ik zou graag willen dat je er elke week in de gist. Hoe zit het? Ja. En we kunnen wel mooi doen. Maar het zit hem in posters. Word ik vrijstieper? Heeft er ooit het woord vrijstieper gebruikt? Nee. Wat is dat voor romantisering van het woord vrijwilliger? Wat is er mis met het woord vrijwilliger? Ja, het is taal en het is vertellen. Ja. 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 Het is makkelijk vanuit de cycline. En ik heb oren bij de Floriade zitten. Nou, er zijn nog echt genoeg burgers die daar het echt net zitten zeggen. Nee.
En we hebben echt een putwerk om dat om te boeren. En daar heb ik redelijk naïeve gedachten doorhal van. Ach, nou had ik een dubbele ding. Volgens mij. Oh, dan drink ik de held op. Ja? Ja. Of neem je het hem zelf? Ja, maar volgens mij wie de 10 beker. Oh, nou, prima. Alleen dat de geur is al prima. Oké. Dank je. Oké. Dus, en ik dacht, had een website maatje en leuke filmpjes. Nou, dan komt dat vanzelf. Ja. Nee, daar maak je dus. En daar is Klaas Dijkstra het er in het begin van Culturele Haatstad een geweldige rol spelen. Ja. Voor jou een heel hier van tevoren. Je hebt een dag van de Floriade. Oké. Omdat zien wezen van marketing nog lekker ouderwets is. En als ik shirt dan... Maar goed, dat commentaar weet ik, dus ik kan het hier wel zeggen. Als ik een filmpje shirt over het vliegt... maar alleen nog maar portretten van mensen die het in hun eentje in de camera shirten... zit het echt geen sec over meerskip. Nee. Dan wil ik graag filmpjes zien waarbij het meeste man elkaar dingen oppakken. Ja. Dus, ja... Ik begreep dat echt niet. Nee. Maar nogmaals, het is makkelijk zijn vanuit de sideline om te zeggen van... dit markeert er al gewoon. Als ik nou de website beschenk van de Floriade... nou, dan kennen we 100 dingen nog eens. Ja. En ik wie er ooit verantwoordelijk voor... omdat er binnen 2 maanden wat komen moest. Ja. Dus... het is te makkelijk om te zeggen van... dit maar doos en dat maar doos. Ja. Maar gewoon hele simpele dingen. Daar maar eens maar beginnen. En elke week Lieve Bertels onder tafel. En Immy en Sjoerd en Claudia Wolgar. Echt een fantastisch mees. Die het van boeken komt, maar echt onveelt. Wat die meeskip is. En ik ben net statuus in de culturele sector. Maar zij kan dat echt geweldig verbinden. Nou, als er die vrouw een keer praten is, dan denk ik, ik heb er zin in. Ja. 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 En we hebben, dan gaan ze naar de Maar de organisatie dat wel of met media dat wel? Beide. Mhm. Ja, je bent er lui in West. Ja. En als je hem dan portretten maakt, zie je het kritiekloze, leuke portretjes. Dat denk ik is journalistiek. Ja. Ik vind net wat dat budget bij elkaar wijzen maakt. Uit zijn een gearworkingsplatform. Mhm. Het is journalistiek. En als die werkje was, maar het journalist wezen. En dat wil ik die graag dan ik op aanrekening kennen. En net hoe leuk als het beschreeuwen is dat de koffie goed smaakt. Ik ben even flauw, maar... Of dat we haast een mooie dikke ijskohelie bij de Kuijeralfstein dacht. Dat is elke jaar. Kist het bandje van Feline je wel afspelen. Ja. Ja. Maar het zit me heeg, hè? Ja, ja. Ja. En nou ben ik even een zeikert, want dan zit ik en als ze vervolgens vragen van nou Marijke, wat zou er komende oorlier van u van? Dan zou ze nee, want ik wil me daar net de bot om binnen en op heen gaan. Mijn focus is... altijd in Friesland wijzen zo en... oorlier culturele haardstad. Ja. Hoofdcommunicatie culturele haardstad. Nou, daar was ook wel een uitzondering maatje, maar dat is... omdat het zo onder mijn hoofd zit, zeg maar. Dat is, ja. Maar daar gaan ze meestal voor. Dus ik denk, mooi. Maar blijkbaar gaat er iets nog net helemaal goed. Of in ieder geval net alles gaat goed. Net al, nee, maar dat is ik bij elke culturele haatstad. Dus ze zullen niet dan nog wel broeken kennen. Ja, daar ben ik wel in gesprek. Maar dan vind ik dus dat... hoe zeg ik dat even netjes? Als de opdracht net helder is, dan doe ik het net. Nee. Dus dat is precies wat we... we juist druk gecommuniceerd hebben. Nee, net mooi dat producententeam, want zoek maar lijstjes schroeven kennen, denk ik. Maar als je wat doet, maar je goed weten wat je doet, maar wat voor doel, ja, dan ben ik een redelijk... zeg maar zakelijk inrichten, net van mezelf, maar gewoon van wat wil we hier mooi bereiken. Ja. Als dat net helder is, maar het net wel. Dan is het zonder yield, meerskipsyield. Ja. En dat heb ik wel gewoon maar in Almere. Als we kunnen horen filmpjes om uit zien. We kunnen hele mooie dronebeelden. Ja, ken ik al de her. Dat geven we dan voor €1.500 per filmpje. Het is belastingyield. Ja.
dan moet je wel weten waarom het je doen. Ja. Als we net weten waarom het we doen, of we zitten te vier van tevoren, dan zet ik liever een jongen in die het vluchten is uit Congo en het vaak hem zelf wel leerd had. Ja. En wat minder verregeld zijn. Ja, dat het nog wat budgetting had, zeg maar. Ja. Ja. Nee, dus ben ik wel in gesprek, maar ja. Nogmaals, als het mij net helemaal helder is wat kan tot het doet niet, zet ik mijn naam er net doen. Ja, dan wat met wel goed werden. Zelfs niet als het om de toekomst van Friesland gaat. Ja, dan moet je dus er heel scherp op wijzen dat wat naar boeten gaat, dat het hout snijdt. Ja. En dat je heel duidelijk hebt naar waar dat gaat. Ja. Is het een NRC-lezer, in Nederland, doe je dat oors, als dat het haast maken wordt voor een vertaling naar Engeland. Ja. Want dan moet je eens een keer met het Nederlands Bureau voor Toerisme bellen van, wij slaan die mensen op oren. Ja. Ja, denk ik. Ja. Ik ben net al gestudeerd marketeren. Dus ik viel ik altijd wat schroom om te zeggen, nou, ik wil wel zo'n functie hebben. Want dat maar een soort geduld, hoe je zaken beslissingen nemen. Ja, dat is net altijd een benijdenswaardige positie. Nee. Hè? Nee. Ja. Zo stoot net wat meer voor culturele haatstijd. Nee, ik wil net van een organisatie werken. Welke is het de omroep? Ja, van een bij een ijsbedrijf of bij een mediabedrijf. Bij zo'n organisatie. Maar ik wil net. Culturele haatstijd is ik voor de helft en media. Nee, dus het is wel een beetje een randje. Nee, ik denk dat ik. Nee, ik zou me te bot boem vielen of zo. Dat ik dan uitdragen met zo'n organisatie voor stiert. Ja. Ook al is het een hele sympathieke. Kwartlien had ik nogal wagen om. Toen was er weer een functie bij een natuurorganisatie. En toen dacht ik van, nou, dat vond ik een sympathieke organisatie. Ja. En, dus toen had ik even twijfel. Ik denk van, shit, dat eens proberen. Ik solliciteer nooit, want ik word helemaal net voor. Hoe lang is dat niet? Ja. En toen had ik even twijfel. Ik denk van, shit, dat eens proberen, want ik vind het een leuke club. En, maar uiteindelijk, ik denk nee, ik wil dat net, want dan ben ik alleen een big spreekbuis van die organisatie. Ja. En ik wil net spreken, zelfs net van culturele haatstijd, waar ik eigenlijk warme gevoelens voor heb en hoop dat het ontzettend slaat. De spreekbuis wezen van, dat lijkt mij net. Nee. En maar dat kun je lekker goed lachen van, dan neemt ze die verantwoordelijkheid net en zo, maar. Nee, want dat denk ik niet. Op viel ik me daar net, zoek me daar net lekker bij vielen. Nee, maar het is ook in die zin communicatie. Is in die zin dat die me opvallen in die Orenlier Almere. Het is een heel soort gezeikregeling. Ja. Hè? Ja. En persberichten. Ja. Ik lees nooit een persbericht. Dus, nee. En dan maak je je scroll over. De open dag was een groot succes. Polygoonstem. Ja. Het is soms ook mooi hagelshit en je moet maar eens even zien wat er overom komt. Of het is net in die zin altijd heel spannend. Nee. Er is nog een famke, zeg maar, en daar ben ik blij mee, die komt uit Almere, dat het een baan opsmieten. Omdat ik voortgaan een keer zei, de mooie ondergang en meer oren en helemaal haar rol nemen. Ja. Maar zij is heel goed in het bewaken van de huisstijl. Ja. Nee, ik bewaak helemaal niks. Zeg nou misschien maar wel eens wat oorsmuziekje. Dus ben ik net altijd de meest creatieve beroepen. Nee. Waarvan dat je dus denkt dat het wel zo is. Ja. Het is meer zo dat je de creatievelingen oorsturen. Ja. Dus als het zo is, was zo oorloeren is een kwarte termijn hebben. Van culturele haatstijd ondergaan. Nou, ik wil wel oorloer verschillende verhalen mooi zien en mooi denken en zien dat. Maar orenlier lang orenmeesken oorsturen die het eigenlijk die verhalen op heli.
dan droom ik heel veel voort bij wat ik eigenlijk het laatste doe. Ja. En ik denk, daar ben ik wel blij omdat ik dat insjug. Want oors dan zo'n je misschien denken op een soort eergevoel van, oh wauw, weet je wel, die functie en je weer ergens vervregen. Ja. Dat je dat er wat leert of ik zal eens zien dat ik ken. Ja. Zoiets, een soort nieuwsgierigheid. Maar je kan bedenken, waar ben ik nou eigenlijk het beste in? Bestaat er voor jou in al die dingen waar we al horen en de brede palet was bestrikken was, bestaat er überhaupt een soort van droombaan waar je zoiets van, ja maar daar word ik naast wel eens werken van, ik denk van, Nee, ik heb mijn droombaan. Ja? Ja, absoluut. Ja, en dat is ik nog zo graag. Jood wie dat, of juist weet ik nog zo. Je doet vanmiddag het debat? Ja. En wat doe je dan voor werk? ja. Wils dat het een redelijk pittig debat, weet je. Ik zeg, dit is mijn werk. En dan wil ik altijd heel grof. Ik zeg, ik lul dingen aan elkaar. Ja. 3 keer per week gemiddeld en daar nog wat werk omheen. Oh ja, natuurlijk ja. Dat dagvoorzitter is gewoon een baan. Ja, het heeft ook 10 jaar geduurd voordat ik het durfde te zeggen. Maar ja, het is een baan. En een geweldig leuke baan. Dus ja, ik zoek net. Ik hoop dat ik het te lang... Maar net te volle was ook een dag droog. Je had er nog ambitie op. De helft die 3 dagen in de week net meer. Nee. Kreukeloze... Maar als je fris bleef en scherp, ja, dan... Ja. Inge Diepman doet het nog steeds. Nou, ik denk wel dat die 20 jaar ouder is, dus ik ga er even. Ja. Dus ja, had je een droombaan? Mijn droom is om zelfstandig schrouwer wezen te kennen. Ja. Maar dat is net een droom waar ik heel hard aan werkje om die concrete mooiste of werd ik gefrustreerd van reizen dat me dat net slag is zo. Nou, dan is het net Het is meer een soort ideaalbeeld. Ja, dan is het net een droom. Nee, in die zin zit ik daar al heel dichtbij. Want ik... Het is kroost. Ja. Dus ik kom er heel dichtbij. Ja. En ik weet ook net dat ik dat ideaalbeeld, dat schrikt mij gewoon een beetje af, want dan leveren we jij doorheen, dan lever ik die breedheid in. Ja. Zo? Ja, maar dat is de toekomst van werk. Ja. Je skarrel die mini-jobs bij elkaar. Ja. En dat is 40 uur in de week of 50 of dan krijg ik volle. Ja. Het is in die zin een heerlijkje dat mensen elkaar heel iets minder bevredigen op wat doe jij. Ja. Of het net vreemd vinden dat het van alles dost. Nee. Ja. Of zo redden we onze economie net bij elkaar op. Ja. Want de salarisadministrateur gaat er ook zo'n beetje uit. Ze binnen nog. Ja, ze willen nog. Ja. En die droomproject? Ja, dat is toch de ultieme roman. Wat voor mij dan de ultieme roman is. Ja, dat is toch wel een droomproject. Ben je dat begonnen? Ben je dat begonnen? Maar die valt nog, die wordt nog net ultiem. Daar ben ik nog te jong voor. Ja? Ja. Nee, dan maak ik eerst een aantal boeken schrijven. En dan hoop ik dat ik een keer ergens bij de ultieme... Er zijn debutanten die het maar in eerste... Ja. Nee, maar ik wil het opbouwen. Ik wil leven. Net dat mijn debuut mijn hechtepunt werd zo. Oh ja, nee, dat is ik weg. Mooi dat je als een soort van Jan Siebelink op je zantigste je hechtepunt houdt. Ja toch? Dan ga je ergens het aanwerken. Hij je overbouwt. Ja. Zoiets. Hij nog een beetje pensioen van de boeken die het... Ja. Maar... Wat is een goede roman? Want ik vind het namelijk nog wel eens er is natuurlijk gewoon een definitie van een roman, maar gewoon meestal kan je bot discussiëren altijd een...
Nee, ik weet het serieus niet. Ja, dat is een heel dom flauw antwoord, maar ik weet het echt niet. Want ik ga Orden hier Stoner lezen, vond ik fantastisch. En Pier en Oceaan had ik lezen, vond ik fantastisch, Kwartlien. En maar soms ik was... Elk boek had wel zijn eigen stijl en zijn eigen plotontwikkeling en zijn eigen opbouw. En ik kan net zeggen dat ik het niet mooier vind of zo. Dus het ideale, het perfecte boek bezit het ik net. Maar wanneer vies je een roman goed, dan is het als met erin die 9 verrast wordt of... Ja, vooral dat een hele sterke psychologische ontwikkeling had die mij heel erg verrast. Dat ik toch weer bij die wat diepere, tjustere kanten van mensen uitkom en daar weer iets meer van snap of zo. Zoiets. Ja. Ja. Het zit bij mij wel vaak in die psychologie. Ik jerk wel van mensen als ze zeggen de personages leven mommy mooi verder. Of dat ik denk, wat zou Johanna hiervan vinden of zoiets. Dat die mensen echt in die holle zitten. Ja, maar dat ken ik in een spannende thriller ken je dat zou schreeuwen. En ja. Dat is geen roman. Nee, oké. Zie de zinnen. Dat is nog wel even mooi. Gaan we zinnen? Als het eruit keer maakt, dan zitten we warm, maar dan hebben we het al uitzicht. Maar waar rempels zinnen. Ja. Kijk ja, dan maar we even dus... hoe heet het? Dit is dus... Het collectieve Bart Kingma moment. Ja! Toch zeg ik dat ongeveer. Ja, maar dan is hij meestal, als ik naar boeten stap, dan is hij al wat heger en dus ik wat warmer. En dan viel het ik wat meer s'avonds. Het is nou nog een beetje frisjes. Maar, misschien maar waar Jermbandjes ik verkeep je. Wat moet Bart Kingma doen? Dank je. Nou, maar dit is toch een mooie opkomst. Ja. Ja. En wat we denk ik fascinerend vinden, dat bloot ik altijd een. Er hing een bal in de lucht. Wat mooi weer. Als ik dan toch mijn muziek herleef, want die hebt hier wel bij. Ja? Ja. One Day Like This van Elbow. Kist hem? Wie te zwiert zeker. Wat dat wel een reserve. Zet hem maar op. Nee, ik wil nou jaren. Kom op. Wat vies er dan te zwiert hoor? Let hem eens maar jaren. Weet je wat het ook iets? Nee. Nou, het maakt het eigenlijk een Dus zeker. misschien had ik dat wel mis. Dus misschien, als je me dat vertellen, vind ik hem dan leuk. Van mij? Het is gewoon een zwiert liefdesliedje. Ja, maar dat wist ik nooit. Want ik hier de tekst die ik helemaal net opzacht. Nee. Maar omdat ik wist dat ik hem mooi neem, zo dacht ik niet de tekst eigenlijk hoor. Maar One Day Like This gaat van mij. Hoe heet het? Volle meer oer. Leef heel tijd gewoon als is die eerste en laatste dag. Mm-hmm. Dus als het gaat over hoe was dat? Nou ja, goede koffie, goede seks, goede gesprekken, het light en dat maar de meesten echt van haast. Die in de dag, het gaat ik hoe de gedien hier precies, maar dat alles wat is met op die drukt, zo vind ik de tekst. Alles wat op die drukt, smiet dat van jou en liet de zin op die hassen komen. Ja. Dus daar een beetje het Bart Kingma in de tuin. Dan probeer je er iets bij te halen dat ik het toch een beetje waardeer. Ja, personaliseren. Ja. Maar het is heel erg om iets te draaien waarvan dat je weet dat de oren het echt verschrikkelijk vindt. Maar dat zie ik dan net zijn. Nee, wat zeg ik al in gezicht. Nou, maar ik laat me graag overtuigen. Misschien door dit verhaal en misschien dat ik zo wat het bij mij doet, kan ik het stiekem ook wel mooi vinden. Ja, maar Cohen slaagt het net echt. Maar we zullen zien, is hij nou on of net? Hij wil niet kijken om volgens mij. Oh ja, nou doe ik hem wel uit. Ja, het euvel is ik maak hem eigenlijk maar een hele goede installatie luisteren. En ik ben zo'n audio mierenneuker. Ja, jij bent er zo niet? Ja. Ja? Ja, wat je altijd bij de radio werken, hè? Oh ja.
Ik zie er niks. Nee, maar hij houdt altijd even werk voor dat. Dus ja, daar komt hij al. Hij doet het wel. Oh, en die maat, sorry. Misschien nog eerst even. Dat nog even doen. Oh, oké, voordat hij een te Ja. lood. Nou had hij Oh ja, contact. ik zet hem even op normale standje ringleiding. De Ruud en de Raas niet. Zo die het nou dan? Nu duurt ik veel te lang haast bij die. Drinking in the morning sun, blinking in the morning sun, shaking off the heavy wall. I have you like a loaded gun. What made me behave that way? Using words I never say. I can only think it must be love. Oh, anyway, it's looking like a beautiful day. Someone tell me how I feel. It's silly wrong, but vivid right. Oh, kiss me like you finally. Yeah, kiss me like you died tonight. Holy God, will you rise? And only now I see the light. Yeah, lying with you half away. Oh, anyway, Elke dag. looking like a beautiful day. En de draaistuk elke dag? Ja, Ja? ja. Het is een beetje hetzelfde. Hoe moet ik dat zeggen? Hetzelfde wat je wel optilt willen als je in kerken binnen en het cultureel jou nog wel mooi vindt, omdat dat iets aanzwelt. Ja. Vergamen je het leven is wel mooi. Zo. Ja. Ja. Ook dat bellen, dat muziek zo mooi wanken. Ja, Dat het is dat- een fysieke reactie, krijg je Ja. rillingen. Ja. Daarom is muziek eigenlijk de mooiste kunstvorm, omdat dat zo boem Ja, rug. op je buik slaat. Dat ik heel tijd het idee, het begint, krijgt. Ja. Ja. En ik vind die gedien hier op een... Die gedien hier vind ik wel naar je oren meesken. Hè? Net het behinden van mooi in je eigen gezelschap, elkaar op de schouders slaan, dat je fantastisch is. Met een beetje des misschien in het beginsel net volle mee haast. Of best wel een mening hoor haast. Ben ik maar meesken. Ja.
Valt het hier mooi of... Als jij erbij zit, valt het niet mooi. Ja, dit is mijn muzikale espresso, wat ik denk, Ja, ja. Hij het is wel jacht, hè? Ja, Er is vannacht een wonder gebeurd. Er is iets helemaal goed kwam in de wereld. Vannacht. Wat is dat? Jo, het is de eerste dag dat er iets helemaal goed kwam is. Jo, het is de eerste dag. Is dit... Wat zou dat wijzen, Marten? Wat het ten goede gekeerd is in de wereld. Is dit een geschiedkundige vraag? Nee, gewoon. Stel je voor, vannacht zo. hebben de goden ingegrepen. Oh, ja. Oeh. Oh ja, er is vannacht echt een fantastisch wonder gebeurd. Alle goden, dus alle, leur mooie ergens aanbidders op de wereld, die gaan vergaderen. Mooi Aperol Spritz, blokjes cheese, druiven. En die hebben besloten dat ze een soort van lekkere smoothie maken van al hun religies. Ja. En die heerlijk hoe de aarde uitstorten. En al die mensen binnen in algehele onwetendheid wekker worden. Ja. En die leeuwen nou al hier hetzelfde. Zodat er geen strijd meer is Oh tussen man. religies. Ja. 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 Dat zo is heel mooi op smieten. Ja, denk ik wel. Maar Do en ik maakt het dan ik wel, joh. Ik zoek het ook zo, maar dat was maar de eerste. Ja. Ja. Maar dat zou die diepste wens voor de wereld wezen. Religies bij elkaar in de hakselaar. Zodat er één grote gemene deel eruit komt. Met Ja. De kerk van de mensen liefde. geen oorlog meer om voeren. Ja. Ja. Nou. Dus. En dat die hosties ik iets lekkerder worden is misschien ik gewoon... No? Altijd even een keer. Ja. En dat Bach alleen nog zijn fleurige versjes speelt. Ja. Ja. Oh ja, dat is dan wel nog een oren. Even zien. Eigenlijk een beetje door de kant uit. Kist Daniel Noorgren. Misschien ook om jij. Ik zal er sowieso nog even zien wat er op mijn... Oh ja, nee, maar daar hebt dit versje natuurlijk bij. Ik heel positief, hè, dus pas op. Carole King vind ik trouwens ik fantastisch. Ben ik hem haast hier, maar dat komt er wel een beetje op deel. Van dat nou al die goden gewoon, hè, voortgaan en er een gezellig gebeuren komt. Kijk, kist hem vast. Wat zijn woorden opgeschreven als de kern ervan niet wordt begrepen. Voorbij het punt van lezen is het de kunst van leven. Tussen de regels buiten de kantlijn. Hoe anders zou het zijn, hoe anders zou het zijn. Ben een gezegend man, maar een man met gebreken. Soms belabberd, niet eerlijk, soms te berekenen. Alles op de tekentafel, liefde. Geven is makkelijk, maar ontvangen van een ander kaliber. Je kent mijn streken en mijn kracht. Ken de muziek, de poëzie en wat het heeft gebracht. En ik ben dankbaar voor mijn lach. Als ik dat niet had, was ik denk heel suicidaal. Ze zeggen doe normaal, verman jezelf. Al gaat het goed, dit paradijs lijkt soms gedacht op een hel. Maar goed, ik sta versteld, sta stil en herinner me. Alles is er al van binnen, al
de hemel valt. De druk op God wordt groter en ze draagt het allemaal. Maar als de hemel valt, zullen we het samen moeten dragen. En kunnen zij en Allah samen leven weg. Misschien ben ik het domme jongen, maar mijn God, zeg maar waarom men zonne blijft verkondigen als liefde de bron is. Dat is geen brood, maar kruimels uit mensenhanden. Niet de jou of de zogenaamde duivel. Zeg, hoe is het nou als een multispagaat? Er altijd zijn voor iedereen en alles. Beetje zoals mijn eigen ma. Zij is toch goed voor deze wereld. We willen meer plus door de crisis die er is keren. En dan die eeuwige strijd. Klopdrama aan de deur is in ieder van de partij. Ja, we willen ons gelijk opgehangen aan die leer van het lief één waarheid. Lieve, hoe zou het zijn? Leven en breek. Deel ik het niet, is met de trein. Pootje paarden in het universum, modderman, verse koffie in de ochtendkrant. Als de hemel valt, de hemel valt. De druk op God wordt groter en ze draagt het allemaal. Maar als de hemel valt, zullen we het samen moeten dragen. En kunnen zij en Allah. Dat het ik en zij is, vind ik wel. Waar jij staat. En dit is dan een soort religie op festivals. Iedereen maar elkaar. Ja. Past ik wel een beetje bij dat beeld van die slecht doeners in de vrouwen op een oeral stromen. Maar Mooi zit ook. Ja, fantastisch. Ja, dat gebeurt er een soort op. Wauw. En dan komt er mooi weer een nacht. Och, en dan wordt natuurlijk het grootste drama weg. Nee, dat zit fout in. Nee. Morgennacht moest je aan de knappen zitten. Ja? En moest één ding. Verhoor voor die baan. Ja. Moest één ding zo regelen. Was er die baan dat graag ze gunst. Dat het altijd de wereld positief tegemoet realiseren. En dat depressiviteit en onzekerheid en de wereld overkomt mij, dat die gedachten net opkomen. Nee. Dus die zoon of dochter wordt een onafhankelijke, zelfredzame, positief ingestelde figuur. Die hetzelfde knoppen van zijn eigen leven bedient. Juist. Ja. Ja. Ondanks tegenslag of zonder tegenslag? Ondanks tegenslag. Oh. Want, zo hadden we leerd haar. Nee, maar ik denk dat ik zonder al die inslag ik net zo wezen die ik nu ben. Ja. Dus je kunt een soort relativeren om... Kun je je voorstellen hoe staan wij als hoest? Als dat net honger heeft? Is dat wie er dan hier dan een hele orde Marijke zit en denkt? Nou, dat heb ik begrepen uit die boeken. Er is al een heel soort vormt in de buik. Dat vind ik altijd een apart idee. Maar, nou, bij wijze van spreken, als mijn huid bij me blijven, dan heb ik een soort streethand en dan ik heb een soort van uw huid en ik heb wat van uw mem. Mm-hmm. Dus dan viel ze altijd verschoot tussen bij de twee, de avonturier die het van zichzelf gaat en de vrouw die het eigenlijk goed bedoelt. Mm-hmm. Ik denk dat ik een oorbeeld... Ik heb een heel oorbeeld bij mensen die het zelf moet plegen. Vond ik maar egocentrisch. En nou ja, dat kun je toch nooit doen. Ik vind het te eng om te doen. Maar het je zelf van tegen bij pensioen had ik het dan om mijn neefje verteld als een soort inktvlek, donker, die langzaam grutter wordt. En waarbij als je altijd een tumor is, zitten mensen wat slim, dat is ziek, maar dit is lekker slim. En ik kan nou heel goed begrijpen dat mensen dat doen. Bij mij had ik net zien dat het goed is, hè, maar
dat je, nou ja, ik word het idee dat je dus net elke keer helpen kan. Maar hopelijk mooi lietse bietjes wel wat. Nou, misschien dat ik wel mijn oedereune gevoel van romantiek en me elke dag verkering vreeg je en er het beste uit hellie. Nou, op dit stuit ik heb ik nog relaties verprutst. En die man denken, nou, lekker praat, maar bij mij wie ze net zo romantisch. Maar dat ik wel weer mooi is. Want zo'n je misschien in al die ellende traapje die in al die bladen stiert en maar dat was nou als die grote kwaliteiten beschouwt, dat hij nooit zou ontwikkelen. Wat in leven ooit rond. Nee, denk ik net. Leven makkelijker dan weer. Maar dat weet je net, want ja. Nee, maar dat viel uiteindelijk dan als winst? Dat het die zo sterk maken had? Ja. Ja, en ik weet dat je gewoon in een goede tijd maar een heel soort karma-confetti opgari. Voordat het minder gaat. Een soort vet op een botten, maar dan mentaal. Zodat als je dat is de winst. En het verlies wat uit je in oor zit, dat is wantrouwend best. Als zaken wel goed aanrennen, als huwelijk wel goed aanrennen, als man net voortgaan of gaan. Dat is verlies en dat neemt het op een keer op. Dat snijdt onder bovenop de winst. Dat snijdt onder de winst. Ja. Nou, in die zin dat ik er in elk geval bedacht op ben dat wat nou het allermooiste is in die relatie, dat die zo mooi is. Dat je er ook praten blijven en hoe ga je dat dan wel goed en hoe vaak kom je dat je het samen kan liggen of voortgaan. En het is ook wel een aardige training om dingen los te laten of te denken, misschien had ik wel een enorme blubberbuik over die zwangerschap. Maar dat maakt geen belemmering wezen om dingen te doen. Dus nee, ik vind dat wel een aardige oefening, denk ik, ja. Maar ja, ik heb er net verkeers en al die dingen, dus ik doe eigenlijk nooit onderzoeken wat als. Nee? Nee. Doe je wel? Nou, ik vind het... Nee, maar deze dingen had hij wel heel erg vormen en daarmee ik heel erg die sterke punten vormen natuurlijk. Ja, maar je verlatingsangst is net echt een sterk punt. Nee, dat is die aan de verlieskant van de rekening. Ja. En de winstkant weer die kracht en die onafhankelijkheid en de verlieskant is die verlatingsangst en het wantrouwen. Nou, en mijn vraag is, is de winst groter als het verlies? Ja, want ik denk dat in die zin jezelf redden kunnen en oh jongen, ik heb wel in mijn eentje verhuizen en zelfs een grote bus besteld en als toch ik maar een enorme stoel door in worden ijswinteren door Hilversum of zulke dingen. En ik voel dat wel gewoon of al ik meubels heel moest of zo. Ja, dan weet ik wel gerust dat ik het zelf dien hier. Ja. Dus winst. Ja. En dan kijk ik echt het om light zien. Ja. Of mijn grote pur spuiten de hele kamer eigenlijk vandaag al omdat ik net van mijn huid weet dat pur uit zit of zo. Ja, de kleine tragedie vind ik wel mooi. Ik weet, uw mem had gerebewees. Dus toen mijn stiefheid verstoor, heb ik een tijdje een skofka les in hand en die had ik zelf betellen. En zij had een liets autootje betellen. Ja. Dus konden we tegeren boodschap doen. Ja. Maar in de tijd dat er nog geen auto was, hier is een scooter. Ze moest ontwerken en ze kreeg een baan bij de HEMA. En ik werkte dan in winkels in Snits of ik hier misschien oorendingen. Ja. En dan helden ze me op van de bushalte van Nijlaan in de stromende regen. Ja. En dan zit ik bij haar achterop, maar dan winnen we nog net zo wend door die scooter. Dus elke keer wat ze opluts, tik ik maar mijn... eerst naar achter en dan naar voren. Dat is een soort Bob en Annie erop. En dat vind ik wel knap, want uw mem is redelijk... Nou ja, die ken ik wel erg emotioneel wezen. Maar dan zitten we toch lood op. Je hebt een bekoor laat zien, terug draaien wetter en de hudde wien hinnen.
Ja. Van ja, Chirurgino zitten. Ja. Ja. Dus dat soort liedse filmische scènes. Of maar een pilsje mooi drinken, mooi die vreun. Want ja, oors is het sneu. Ja. Ja, dat vind ik wel... Of ik wil scènes... verleden weken hier Walter en ik even een soort ruzie. Of ruzie, maar... En dan dat je met elkaar stint te tetterie. En dat hij voor het eerst, meestal verbrek ik dat, terug een grap of druk hem op bed. En dan ging ik Bob op zitten en zei zo. En nou denk je zeker wat er zei ik bij. Ja, weet je relativeren? Nou die hij dat. Ja, dan keer ik wel weer om luid. Waar zijn we in godesnaam in beland? Ja. Ja. Dus, ja. Ik kind denk ik wel... Was het al haast in extreem is van nou ja, donkere randje of zulke dingen. Kan ik zulke momenten wel in een soort Polaroids pakken van ja, het is ik eigenlijk. Je steen op Vaderdag of op een jiddy van mijn zwager, maar een wensballon. Ja, daar steen we weg. Zo, in het weiland. Ja. Dus drok de maatje dat het ding in de hand vliegt of dat hij de loft in giet. Zo. Ja. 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 Ja, dat ben wel... Polaroid-foto's zit ik van die mooie lijstjes omheen, hè? Ja. Maakt het weer aardig, ja. We gaan nog... was het witte? Nou? 1 minuut? Zo'n minuut. Zo'n minuut. Dus Nou. we moeten je voorbereiden op vertrek. Jeetje. Ja. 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 Wat voor muziek draaien we nog bij het oproemen? Want ik mat een klokslag zou zo de eruit liggen. Oh ja. Dus dan moest die spul zijn bij Garia. Ja. Nou, dan heb ik nog Wat draaien we erbij? even zien. Wat ik dan altijd benijd naar ben. Ja. Ik hoor daar in die zin, we volgen elkaar op Facebook. Maar klopt het aan het beeld bij Ian? Was het online van die shows eigenlijk? Hebben we hier toe dat we socialer worden met die media? Ja. Klopt het dat? In zijn algemeenheid bedoeld? Ja. Ik hier dat rauwe rand zie je vandaag, of die tjustere kanten, die lees ik net zo tussen de regels terug. Dat vind ik wel opvallend, ja. Ja, ja. En is die vraag dan dat het beeld wat ik vandaag hier via social media, klopt het? Ja. Ik kom wel redelijk blij eikelig in die timeline voorbij, dus dat, hè? Wat al je, Ja, en dan komt hier ik word redelijk blij eigenlijk. Hoe eigenlijk? Ja. Dus zit je vannacht net een hele orde Marijke als dat ik verwachtte hier. Nee. Gewoon een hele boeiende Marijke. Maar een heel soort boeiende dingen. Ja? Ja, echt. Ja, dat vond ik dus zelf. Of tenminste, in de oren dacht ik, ja jeetje, wat maakt die maar mij de hele... Nou vind ik wel, elke keer had een verhaal. Dus zelfs een salarisadministrateur, mooi een koper en huwelijk, had een verhaal. Maar ik vind het wel heel leuk dat dan in een volle better kiest. Ja. Toch? Ja. Ja. En komen we een beetje op waarom op begin. Ja? Ik vind het heel leuk dat ik van in zoveel dingen hier dit een bijzondere dit weer antwoorden jou op dat puzzeltje. Nee, dit liedje antwoord is jou op die hele grote puzzel. Oké. En het zijn net de antwoorden, maar de manier waarop als stomen dingen omgeeft en in het leven is soms een hele worst erin als ik. En dat is gewoon heel boeiend. En ook is het wel heel goed onder woorden brengen natuurlijk. En dan er zit wel een lijn in wat het bij die waar komt en hoe het zich dat nou manifesteert. Ja. Ja, die sleutel is redelijk te vinden. Ja, en dat vind ik heel boeiend. Ja. Nou, ja. Fascinerend. En ik zil toch eens vaker wat donkere vestjes. Zoek dan. Begin maar eens met Leonard Cohen. Ja, dan ben ik er... Ik hoor de waarden even niet hebben. Dan moest er nou natuurlijk, ja? Dit wordt... ik heb zoveel mooie vestjes. Ja? Mr. in Mississippi. Northern Sky. Wat wil ik er maar zeggen? Nou ja, bij Northern Sky denk ik dan nog een
Friesland, de zinnen die het opkomt, dat ik hoe de Ausluitdijk dan naar het verrekte westen maat om waar de water te staan. Oh, is dit gewoon? Door Gouders gewoon nooit? Ik denk het nog wel, maar... Nee, ik heb hem... Nog als hem zelf iets zet. Ja, hij zit hier in het listje. Doe ik de gimpen nog eens dan? Dit is het. Oh, iets maar, sorry. Oh ja, even zeggen. Top 30. Als je afsluitdijk Simmer Tunes. Ja. Even zeggen. Toch, deze over is ik fantastisch. Maar toch. Staat romantische waard. Moesten die ballen net meer? Nee, dankjewel. Dus dit is die Ausluitdijk versken? Ja, en ik wil bij altijd iets triestere zaken, denk ik. Dus het meeste... ja. Dat mooi er ik weet. Ja. Dit erop bij mij de melancholie op als vrolijkheid. Ja. Dan vind ik melancholie net een vervelende emotie. Maar dit is wat anders als de blije eikeligheid, waar het niet zo heerst. Ja. Maar dit is wel weer een soort alles zou rechtkomen tune. Ja. Ja. Maar dat je ze nou en dan iets meer stilstaan mooie bij Ja. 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 En dat je wat kwetsbaarder en ja. Ja. Ja, ik ken het wel. Uiteindelijk, Fever zijn, komen we toch nog bij elkaar bij dezelfde muziek. Nou, volle Fever en zo. Maar daar was de nacht knap vol om, Marijke. Ja. En dan is nog kerstgesbaand. Het voel je aan. Nee, maar als je het fijn had, dan Ja. dan gaat dat. Net Ja. misselijk West. Net Nee. echt misselijk West Nee, mensen. nee. Maar ik ben super, ik jou ooit vergeten. Ja, hè? Ja. Oké. Ja hoor, dat is... Oké. Altijd uitgestuurd wordt, dan viel ik het aan alle kanten, dus ik denk dat het Ja, er is. dan had ze een borst. Ja. Waarschijnlijk. Ja. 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 En dan denk je, jee, ik kan me net meer de voorstelling van mij zien hoe het weer zonder ben. Zo hoort je dat. Ja. Het is een mooi gedicht of een mooie songtekst. Er is vannacht een moeder geboren. Dat is denk ik wel... Ja. Ja. Als je dan maar aan het wekken wordt, ja, dan is het vooral het oor. Ja. Maar er ben je miljoenen mensen voor je, dus het is heel slaging, hè? Vast wel. Ja. Maar ik wens je er wel alle goeds bij. En alle sterkte en alle succes. En dit, ik heb een min geheugen, maar Ja? dit vergeet ik net. Bedankt. Ik breng je even tot aan de uitgang. Ja. En daar wordt ze wel voor opvangen. Ja, dat krijg ik maar die meisje in, ja? Ja. Die iPad weet ik net van mij, hier weer niks van mij. Die koekjes weer niet van mij of weer niet van u? Ja, die ben je nou van het hoes. Oké. Ja. Het is begonnen te waaien. Ja. Nou, Nou, is dit heug?
Het is mooi. Eigenlijk, het is maar op kinderlijke wijze, het is dat is teruggesteen. Dan schoen je de zijn oude rol in worden. Toch? Ja. Of is dat mijn Nee, springend veldgeest? Ja, maar Andy Strukken en Andy Buk van die zitten niet Nee, paard. dat ken ik meer. Ik leid hier wel langs, want dit is dus de officiële uitgang. Oh ja. Heel soort willen deze week. Ja, dankjewel. Ja. Ik ben even maar die man niet onder het aan, want anders dan ben ik weer het geland genoeg. Ja, het is voor mij het jaar, hè, want ik ben zelf redzaam. Oh ja. Ik ken er wel eens de kriegel van weer dat hij te galant is. Is dat zo? Ja. Ja, maar dat tast die zelfredzaamheid aan natuurlijk. Ja. Zal ik eventjes... nee hoor. Ja. Nou ja, dan ren ik net maar die mooi tot het hele uur en dan laat ik die hier gewoon zo gebeuren. Lomp. Huh? Ja. Nou, wil ik toch nog een keer tuten. Hey. Hartstikke bedankt. Ik vond het super. Ja. En inderdaad, we vieren hem voorlopig net weer. Misschien wel nooit meer. Ik kom maar Delle Poppenslok. Leuk. Zet ik espresso. Wel Bedankt. thuis. Zet hem op, hè. En Lekker sliepen straks. Hoi. Hoi. Oh ja, dankjewel. Dit programma waard mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland.